5, 4, 3, 2, 1. En heel veel plezier. Geniet van ons mooie Friesland. Nou, lekker ding in weer, hè? Iemand geraakt? Ja, ze zijn wel los. Groep 1 is krijgt starten. Nou, het vak voor de start gaat nog weer gevuld worden voor groep 2. Dus ze zijn los. Hopelijk een hele mooie dag. Het is kom ik wel weer waarom. Maar ik hoop dat tot de laatste fietser, dus tot 12 uur is schitterend warmbrood. Dan nou, dat zou het helemaal top wezen. Binnen nog problemen onderwijs, nou nog, we van van dat maar zo denken. Nou, dat wie een snits juist en dan knapte de wetterleiding op route. Dus daar hebben we iets omgegooid. Dus op het bloos tot het laatste moment bezig mooi. Hele lietse aanpassingen. Groep 1 met zijn mooie witte kaart. Daar komen de meesten gewoon die wij. Die doet het hele paard volgen. Badler Simone. Man, get clear? Ja, ik ben er klaar voor. Ja, camera on. Ja, camera on en knallen. Ja, camera on. 24 24e keer, stiet al achterop, dus... Kan niet zien, hè? Oh nee, dat kunnen we net zien. Nee jongen, het wordt een fantastische dag. Het wordt 22 graden. Eerst de wien, dus eerst wat in de wien op en dan wat wien zien we en hebben we ons het aan, jongen. Heerlijk, heerlijk. Simone Skeffer, uw collega die bij zo'n Bartel op de tandem de fiets docht. En er staat een camera mee. Zo nou dan keek we live hoe en hard voor live beelden uit die tocht. Eigenlijk dus verslag jouw team mee hebt maar op de route.
Sheryl Crow, All I Wanna Do. Deze muziek in het programma Pinkster Monday 2018. Met alle activiteiten, de fietsalverstedentocht, het Keertsen verzeld. Dat begint om Joggenoorden, de Boerspartij. 50 partoeren op de list. De start van de Alverstedentocht van de morgen om exact 4 uur van editie 82. Die hebben we intussen in. Maar vanzelfs bij werk op de route. Bijvoorbeeld in de persoon van uw verslaghouder Timo Jepkema. Timo, goedemorgen. Ja, een heel goeiemorgen, Jacob. In Friendship toch, ik zei. Ja, in Friendship inderdaad. Op een plakje dat het drok is, dat het heel drok is. Want je moet stempelen worden. En ik zeg, krijg even bij een meneer even op de kilometerteller. Daar staat dan zo'n 30 kilometer op. Het is nog maar dat Lietse eindje. Dus koken binnen krijgt een beetje loskudden van het Lietse eindje hier naar Friendship ta. Maar het is hier drok, hè. Klofte meesten komen vanuit de brede plaats. Komen ze hier naar het Orenstedshoers komen ze voorbij. En dan moet het toch even voorzichtig ondien worden. Want meesten kun je hier al hier net zo gauw voorbij. Dan moet vanzelfs al hier stempelen worden. Dus de meesten moeten hier echt even de tijd nemen. En dat smiet een beetje vertraging op. Ik had niet direct even met Rion Haart, Liewe Visser praten. Die zei ik van, het is wat drokker hier als gewoon wij. En dat komt een beetje omdat de hele grote groep meesten, dat die al hier nog een beetje bij me zit. Het fietst al hier lekker terug. Dat is wat oors als het minder mooi waar is. Dan is het zo dat de meesten, toch wat, dat het een beetje verwaait, laten we maar zeggen. Ik zal eens even jaren, hoe gaat die nota? Gaat goed. Ja? Ja. 31 kilometer ongeveer onderwijs, denk ik, hè? Ja, zeker. Waar komt zo wij? Waar kom je vandaan? Ja, waar je vandaan komt. De Horen. Doren. Horen. Horen, aan de andere kant van de Afsluitdijk. Ja, zeker. Okay. Nou, en een beetje zin in vandaag? Ja, zeker. Heel veel zin in. Ja, nou ja. Het derde stempeltje komt erop, hè? Zeker. Voor Franeker. Schiet niet op, nee. Nee, hier niet, hè? Nee. Nou, ik zou zeggen, hier, ik kun hem precies even stempelen. Ik ben even jaren hoe het giet maar het stempel in. Oké. Nou, komt-ie. Hupsakee, hè? Weer een stempel. Ja, succes, Joet, hè? Maaike van Dijk. Ja, Al een lamme hoorn of valt het mij? valt daar. Nee, dat valt daar. Het is, dit scheelt wel een heel eind, dat er lekker op die stak hing in brood. Ja, je had er een beetje een tafeltje bij gekregen, hè? Ja, dat ik eerst er nog even maatje litten, Trommy man. Want ik kreeg vriend eerst een lamme hoorn van het plantje beet houden. Ja. Ik denk dat wat handiger kennen. Oké. Nou, zo hebben we het nou even in. Zoet wat onze tolven komen ze hier terug deze stritten heen, hè? Ja, ons gaan ze boeten de stad om. En dit is natuurlijk volle leuk. Maar dan komt ze en bij het Stadhoeslands en bij het planetarium echt tot het centrum. Dus dat is echt, dat is wel heel leuk. Ja, wat smiet het echt mooie plaatsjes op, Ja. hè? Had je hier een beetje om je zinnen zorgen. Ja, we kunnen heel veel foto's maken. Ja, dat kan ik me voorstellen. Net van u en dan mooi het planetarium op achtergrond. Dus dat is wel heel leuk. Goedemorgen. Nou, die zit er echt maar weer op, hè? Die houden we weer. Die houden we maar weer. Ja, kom er goed, Joert. Ja, wees. Een beetje rustig bloeden. Kom maar heen. Ja? Ja, zeker. Ja, ben er nog tarrieringsdienst om het een beetje goed van elkaar te krijgen? Nee, net zo best als verleden hier. Dus dat doet nog wat. Wat dan? Nou, wat minder oefend. Minder oefend. Oh, laat ik nou een geheim wapen van die hebben? Wat zijn je? Een geheim wapen. Ja, vappen. U is vappen. Ik had een piepermuntje bij die. Oh, nou dat maakt wel hoor. Die alle drie even hier. Sure. Nou, dan wordt dit het geheime wapen voor jou, hè? Nou ja, dat... Dan maar. Oh, dat gaat er al. Nou, nog één. Kan die niet al lezen? Even zien. Ja, Dan dank u mag wel. het wel klaar komen, hè? Nou, succes, jongens. Hoi. Verslaghouder Timo Jepkema op de Alverstedenroute. De route van de fietsalverstedentocht in Friendship in dit geval. De toven van de morgen. Het is 20 minuten naar 8. Het is Joet Mandy. En dus de column van Nienke van der Zee. Goedemorgen. Minister Arie Slob wie aanroende weken op visite bij een boerenpleats in Badmen. Dat dierde te keren met de band van groep 6 van de basisschool uit het dorp. Na en wie de minister wakker enthousiast door de reacties van de band op alle besten dit seizoen heen en de verhalen dit ze jet heen. Daarom kwam Slob maar de conclusie dat tenij alle band naar een borkerij matten. Mijn grootvader was boer, vertelde de minister. Daardoor kwam ik als kind regelmatig op een boerderij. Maar tegenwoordig zijn er steeds minder kinderen die dat kunnen zeggen. Daarom is het heel goed dat schoolkinderen af en toe de kans krijgen om er rond te kijken en te horen wat er gebeurt. Leuk en aardig al een keer, maar beste Arie, net al in een squal ben had geen idee wat er op een boerenpleet zal ik je bad. Ik voor woekstenen had geen flauw benul met haar molken, hier appels of vlees waar komt. Nou maakt het dat op hem zelfs net zo volle uit, zolang ze hadden dat ik maar net bemoeien met het boerenleven.
Maar er is één lidsgroepje van die volwassenen die dat wel docht. Dus kennen we net beter beginnen met verplichte lessen op de workrij van de mensen die op het plus zitten daar in Den Haag. In plaats van squalben vind ik het een volle beter idee om de ministers, de staatssecretarissen en ambtenaren uit de Eerste en Tweede Kamer alle jaren naar een boerenplaats te sturen. Een verplichte werkbezitten wanneer ze beëdigen worden. Want de aanroende jaren zijn er zo volle besluiten namen boeren die het kant nog wel rijden, omdat ze daar in Den Haag geen enkel idee hebben hoe het er jote om tagjet op een borkerij. Nevens mij had meer dan de helft van de Eerste en Tweede Kamerleden nog nooit een overal onhaan om op de boerenplaats te zien. Datzelfde hield trouwens van een bezit aan een bouwbedrijf, een verzwarringstehuis of een squalle. Vanzelfs, ze ben wel eens op squalle west om haar een ben op te helpen, of in het verzwarringstehuis om haar een beppe een bosje bloemen te brengen. Maar echt zien hoe het er op de werkvloer om een tagjet en zien hokker probleem mij werken zonder rennen? Nee, daar haal ik geen tijd van. Vandaar mij vaststellen om alle ambtenaren uit Den Haag een verplichte meirenweekend te gaan in de sector dat ze alle dagen in haar werk mee te krijgen ha. Ze maakt Carola Schouten, notabene zelfs boerendochter, maar is een week op paard met boeren die door de fosfaatrechten dupière worden. En Ank Bijleveld moet maar eens een survival trainingje doen met al die mariniers die tenij in plak vanuit Doorn heel dan naar Zeeland matten. En liet Hugo de Jonge maar eens een weekend meerinnen in verskate zwarginstellings. Ik ben benieuwd of ze dan onder eind van de weken nog hetzelfde oer haar besluiten denken als no. Zijn verplichte stage wieke bad vanzelfs zonder de camera's erbij. En wichtiger nog, zonder dat zijn vervelende parse wordt via de met de noosbop op zit om alle woorden van de minister te wikken en te wegen. Het wordt geen promotievideo bedoeld voor de stimmeloekerij. Nee, gewoon de laks gewoon of hege hakjes een week lang uit en de lezers al werks gewoon aan. Even maar de voeten in de klaai om te zien wat er nou weer speelt. Want wat de boer niet kent, dat vreet hij niet. Maar wat de minister niet kent, dat speet hem niet. De column van Nienke van der CD Geren kent via app of sms 0620 voor jou en Jochen in Jochen. Heel net alleen voor de column, maar ik voor alle oorzaken die je spelen. Maak via de mail ff@omroepfriesland.nl. Afstemt op dij. Vandaag onderhoord door ultra-renners en wat ook nog voetbal. Want Treien Friesen promoveert juist naar de Eredivisie. Dit is muziek van Ed Sheeran. Dit is Happier. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal, baby, if you're moving on with someone new. 'Cause baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room. Everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Well, ain't nobody hurt you like I hurt you. But ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you. But my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth,
could fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. Dadelijk in dit speciale programma op Pinkster Monday 2018 bij Omroep Friesland ontdekking voor de fietsalversterrentocht en voor het Keertsen in Venture de Boespartij. Nee, het NOS Journaal. Vanmorgen, nee, bij Omroep Friesland op de radio. Wij stralen wij een uur langer. En daarna van zo'n 8 nieuws. Casa Enema. Maar Erik Enema. Alle werkdagen liet ik de mooiste muziek uit Friesland jaren. Van de heel vergeten pareltjes van de Friese Bries uit de jaren 80. En nagelnije opnames van Frieske bands en artiesten. De Friese muziek is dit als een koers. Casa Enema. Vanmorgen tussen zo'n en 8 nieuws. Nee, wij stralen wij. Bij Omroep Friesland. Mij en hoor ben wij grutskopjes grijdenvogels. Bisto boer als leenwerker? Denk dan mij het meer om de nesten. Meer rom om nesten hinnen en meer van binnen naar boeten. Zo hadden piekjes kans om harren te verskoeljen. Een nijswarger van de vogelwacht kan die helpen. Zoek op grutskopjesgrijdenvogels.nl voor meer informatie. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? €555 korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op Tweede Pinksterdag geopend. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekactie. Bijvoorbeeld Hollandse komkommer. 2 stuks voor €1. Of Hollandse prei. 3 stuks voor €1. Wie wil dat nou niet? Dat meen je niet. Zo goedkoop. En verse pizza. Diverse soorten. €2,99. Dat wil toch iedereen? Lekker. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Over voordeel gesproken. Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot kampioen in goedkoopste huismerken. Suzanne's reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. De schenking. Ik krijg elk jaar een schenking. Ja, van mijn ouders. Super natuurlijk, maar ja, ik heb dat geld nu niet nodig. Dus leek het me een goed idee om er vermogen mee op te bouwen. Voor later. En dat doet Hof Horneman nu voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Omroep Friesland. Oostemt op dij. 8:30, Ember Brandsen met het NOS-journaal. Ryanair heeft vorig jaar een recordwinst van bijna €1,5 miljard geboekt. Toch vreest de luchtvaartmaatschappij de komende jaren voor tegenvallende resultaten. Dat komt vooral doordat de kosten voor personeel en brandstof toenemen en de tarieven minder snel stijgen dan eerdere jaren. De luchtvaartmaatschappij verwacht wel dat het aantal passagiers groeit naar zo'n 139 miljoen, maar denkt niet dat de kostenstijgingen daarmee gecompenseerd kunnen worden. In Venezuela is president Maduro zoals verwacht uitgeroepen tot winnaar van de verkiezingen. Hij kreeg volgens de kiesraad ruim 2/3 van de stemmen. Zijn belangrijkste tegenkandidaat, Falcon, bleef steken op 20%. Die zegt dat de verkiezingen niet eerlijk zijn verlopen en dat hij de uitslag niet erkent. De opkomst was laag doordat veel oppositiepartijen hadden opgeroepen tot een boycott. In de Amerikaanse staat North Carolina is een man met een auto een restaurant binnengereden om zijn gezinsleden iets aan te doen. Daarbij kwamen 2 mensen om het leven, zijn dochter en schoondochter. Zijn zoon, vrouw en kleindochter raakten gewond.
Volgens getuigen zat de dader voor de aanrijding zelf binnen met zijn familie. Het motief van de man is nog onbekend. Hij is aangehouden. Zo'n 140 Amerikaanse beroemdheden, onder wie Oprah Winfrey en actrice Meryl Streep, hebben een open brief ondertekend waarin wordt opgeroepen om ongelijkheid van vrouwen tegen te gaan. In de brief aan de wereldleiders wordt gesteld dat 130 miljoen meisjes niet naar school kunnen en dat 1 miljard vrouwen geen bankrekening hebben. Het weer, is opnieuw een prachtige zomerse dag. Veel zon met vanmiddag 23 tot 26 graden. Aan het eind van de middag en in de avond is er in het zuiden kans op een regen- of onweersbui. Morgen en woensdag blijft het warm. Ook dan is er laat op de dag kans op onweer. Dit was het NOS Journaal. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je, tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Hal je trawal, wielenwalen, aaijerren, douwstrieken, gauwoord. Het Grut Fries Dicté komt er weer aan. En dit hier een speciale editie op 21 juni met zo volle mogelijk deelnemers op het Oudehuis de Tjerkhof in Ljouwert. Door mij en vestig je mij dus een nieuw record. Valkenflabben, Ian Assig, Koord Klommerien. Meld die aan op friesdicté.frl. Elke nie een keer meedoen. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Friese Opel dealers Citon, Dynam of Engels Mavinia staan van jou klaar. Jacob Stilwagen. Pinkstermandy. Omroep Friesland. We zorgen dadelijk vooruit op de Boerspartij in Friesland. Dan gaat dit zelfs ook eerst een verslaghouder Geert van Thun, die is er al. Die Boerspartij wordt verkeerd toch 50 partoeren op 2 locaties. In eerste instantie eindigt we zelfs op het Zoekelaan. En dadelijk zorgen we vooruit. Nou is het waarbericht. Piet Paulusma, goedemorgen. Ja, goedemorgen Jacob. Zat de Jetten Sister nog heel tijd onder route? Has het nog wat vol daar? Ja, fantastisch. Schitterend waar, de zinnen erbij. En als dan just nou Joert Sandaai met de Boerspartij, met het fietsen, dan is dat toch van Sandaai die hier net zo mooi west. Maar het wordt warm, de zinnen erbij, een koeltje. En het weer krijgt 14 graden in Balzut, maar die temperatuur gaat natuurlijk nog omheen. Het waar van Joert. We hadden zinnen erbij en die buurtrek bij. En dat betekent dus zinnenschien waar. De temperatuur nu om bij de 24 of 24 graden in een echt warme, simmerse dag. En de wind die komt uit het eerste nog na het eerste mei. De wind is matig, krijgt vrij ontfjouwen. Die wind kan in het watergebied, kustgebied, betekent ze vrij krachtig worden, maar dat is dan ik. Joen, om zo'n uur, 8 uur, is het nog zo'n 20 of 21 graden. Maar de zinnen erbij. En als dan nou, de windjes, die zullen Joen ik nog matig werd. Ik heb 300 fjouwer en die komt nog altijd uit het eerste of na het eerste mei. Morgen, een simmerdag. Een simmerdag bij ons in het noorden van Nederland de meeste zinnen. En we gaan morgen zo'n 23, 24 graden. Zeggen we nou, maandje, toonsje, vreed, nog altijd een simmerwaar. Maar zo'n 23, soms 24 graden. Ja, volop een simmerweekend. En voor jou het simmerwaar, voor iedereen die naar het keertje gaat, of op een fiets zit, of in een zinnenstiert. De goed op denken, die zinnen is fel, goed insmaren. En aan de andere kant, het is fantastisch fietswaar. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalversterrentocht en de Boerspartij in Friesland. Omroep Friesland. En over die fietsalversterrentocht hebben we het zelfs ik al redelijk wijdwijdig gehad. Je hebt maar weer op de route in Friesland. We winnen van de Montmartier bij de start. Maar ja, zo'n tocht, het is ook een tocht. Mijn verhalen. Meestal niet dat voor de zoveelste keer door het 10 keer door het. Aukje de Hoop, die is in Dokkum. Aukje, goedemorgen.
Ja, goeiemorgen Jacob. Ja, daar was mensen bij Het is die... hier echt heerlijk. Ja, dat vond ik wel leuk. Maar daar is hey Jacob, het is hier echt fantastisch. Daar is mensen bij die nevens mij... Die Oh ja, ik ben even wennen aan de vertraging. Ja, ik. Dus we praten nou verschrikkelijk trokken erin, maar dat jouw niks. Wat ik zei is zo, van deze mensen bij die... Nou, dat ben de ultieme ervaringsdeskundige volgens mij. Ja, dat zijn de ultieme ervaringsdeskundigen. En ze maken er een enorme feestdag van. En wat bedoelen wij met ervaringsdeskundigen? Nou, dat hebben ze op de petsteam. Hebben wij er een hoes over de kap heen. Wat zit er op je hoes? Er staat dus foto op. En samen 100 maal. Dus... En wat betekent dat? 56ste keer. 44ste keer. Potverdikkie. Samen 100. Heeft nog niemand als koppel gepresteerd. Als echtpaar. Ja. En mooi waar heb ik het genoegen? Jan ter Braak. En Akkert van der Werf. En waar kom je bij? Ik kom van oorsprong uit Poppenwier. En wij zijn nu al zontje hier in Hogeveen. Daar hebben we altijd in Balzert, hè? Maar omstandigheden hebben dus naar Hogeveen gebracht. En daar zitten we goed. Ja, maar Balzert bloeven trouw, maar Pinkster. Ja, hè? Ja, absoluut. En ik ben een geboren Bolswadder. Het is mij met een paplepel ingegoten. Mijn 2 broers die mochten al fietsen en ik moest maar wachten. Maar goed, zodra het dus mocht was ik van de partij en dat is dus continu eigenlijk doorgegaan. Behalve dan die MKZ-crisis en een jeugdzonde mee met de schoolreizen. Ja, dat scheelt nu 2, maar de reporter van de Bolswadder Krant die vroeg van en nu, wat gaan jullie doen? Doorgaan. Nu stoppen? Nee, geen sprake van. Mooi, dan vreeg je hoe oud je binnen. Nee, dat mag je niet. Hoe jong we binnen. Oh, hoe jong ben je? 72. 72. Ja, dus we hebben nog heel veel kansen om dus dat uit te bouwen. En dan ga ik eerst voor de 60. En dan ga ik voor de 50. 50. En dan ga jij voor de 65. Zo hopen we door te gaan. En dan de jeugd uit Australië is er nu bij. 2 vrienden van hun, die fietsen op een tandem uit Australië. Want als we daar zijn, hebben we onze eigen fietsen daar. En dan fietsen we altijd met die 2 mannen. Ja. Dus 2 jaar terug zei ik van, als wij voor de 100 gaan, komen jullie dan? Nou, ze zijn over hoor. Ja. Dus in een huis in Makkum. Prachtig huis van Tegelaar. De vrouwen zitten daar in Makkum. En de mannen fietsen mee op een geleende tandem. Ja, heel leuk. En de dochter en de schoonzoon, wat familie, broers. En mijn vrienden uit Boksmeer en ja, super. Het is hier een grote feestdag, joh, het feest. Ja, precies. een feestrit. Ja, precies. En de vaste gast die de laatste jaren met ons mee fietst, die staat tegenover ons op een camping. Zijn vrouw is schuldig aan deze dingen. Die heeft ze genaaid voor ons allemaal. Dus ja, het is helemaal super. Ja. Kan niet mooi. Dat zijn wij dus. Ja. Ja, wil je die foto maken? Want dat is net op de fiets. Nee, in Australië. In Australië, ja. En bij de camping hing het een foto en... Nee, dat is deze. Dat is ik deze. Ja. Op de camping in Bolsward is een grut. Ja. Wij kwamen wij zijn donderdag komen we op een camping. We komen aanrijden en ik kijk links uit het raampje. Ik zit tegen Akke van, moet je kijken wat daar hangt. Groot spandoek. Jan en Akke 100 keer en nog een tekst erboven. Ja. Super. Ja. Nou, en dan heb je hem dit water bij, wat heb je hem een prachtdag. Absoluut. Want Australiërs winnen bang voor geld en wetter. Want ze komen uit Perth en hebben meestal mooi waar. Nou, we treffen het mogelijk hoor. Ja, super. Ja, echt, het ken het maar. Nou, geniet ervan. Nog een hele fijne dag. Nou, zonder ongemakken terugkomen, dat is nou het belangrijkste. En al die vrijwilligers, nou, geweldig. Ja. Het is geweldig wat Jodel zetten. Geniet ervan. Fijne dag. Bedankt. Ja. De muziek die stoot Jerreworst. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dadelijk zoeken we fruit naar de Boerspartij in Venture 50. Partoer naar de list. Verslagjouwer Geert van Thun, die is even zelfs al. Draait de zinnen nog om de hinderlijk als doel.
als net met tinken kist. Zie je mij en sjouw mij toch gemist. En wil bij mij als stoten net weer Tink om mij. Muziekwereld van Twarres. Omroep Friesland. Pinkstermandi. En Pinkstermandi is traditioneel de rij dat de Boenspartij verkeerd. Geert van Thun, goeiemorgen. Goeiemorgen, Jacob. Ik heb vast één afspraak, meidje, dat we het net meer hebben over het NK senioren, maar gewoon de hele dag consequent Boenspartij zezen. Ik ben volslijn eens met die introductie. Dus wat mij betreft, Boenspartij, dat is toch het begrip in de keertsverhaal. En als je praat over een begrip in de keertsverhaal, nou, dan is die Boenspartij er wel in. De Nederlandse keertsboen, de NKB, is van 1897. Dat is het hier dat er voor het eerst een Boenspartij keertst is. We doen de 114e editie, Joert. Er ben een paar keer net Boenspartij keertst zelf, met name in de oorlog. Maar het is een mooie traditionele partij die het als Boenspartij grut worden is. En qua namen, letter doe je er op een wat formelere manier naar jongen. Dus even ja, daar ben ik boetenafdelingen zat dat hier in het keertsen. En dat ken je hier. Ik was bij Gelieks. Ik krijg je dadelijk op het zoeken, want daar zit ik. Hilversum in het veld. Dat ben al hier Friesen om Utense zelfs. Maar die jaren wel bij de KNKB. En toen hadden ze zo van allemaal dat eigenlijk maar het Nederlands kampioenschap worden. Het is wat mij betreft nooit beklijft. En dus keertsen we dadelijk de 114e editie van Jacob de Boenspartij. Gelukkig maar. En dan zag ik net de lijst. En dan denk ik, nou, de favorieten komen van het beeld. Dan zag ik net 2 Sint-Jabik met 3 hele goede keertjes. 18 Minutski, ik 3 fantastische keertjes. Maar goed, dat dacht ik op Hemelvis eentje meer en meer. En dan wonen ze allebei er net. Ja, ik kijk. Nee, ik kijk. En toen hier Sint-Jabik er al volle jaren al kennen, want die zegt ik doe keertsens in Jester Littens. En op wonderbaarlijke Houdini-achtige wijze wist Sint-Jabik die omloop nog de oerlibien letterlijk hier toch mis. En dan zou je strijden fantastische keertsens. Ik doch Sil Leistra niks te kwart. Maar hij keert van Bouke Triemstra, die het blesseerd in Sint-Jabik achterbloven is. Bouke Triemstra, de opslager van het parcours, PC-winnaar Rekversels van Aron hier. Die had een liesblessure op Roemvliende Wieken
in de Vrije Formatiepartij in Sint-Anne. Toen had hij 1 omloop keers, 2e omloop kwamen we mal net met zin op het veld. En hij is dus echt net fit genoeg om deze boenspartij te keersen. En dat betekent dat Sil Leijstra, Mai Teke, Triemstra en Reense Pieter Hiemstra hier Joert de blauw-witte kleuren van Sint-Jabek verdienen die zullen. En dan mag je altijd maar weer even afwachten hoe sterk het parcours dan is voor Cels. Nou, dan neemt de Cels ik al minutkeer natuurlijk, maar een in bloedvorm verkerende Marten Bergsma. En met Jacob Wassenaar en Hendrik Koolstra vormt hij natuurlijk een prachtig parcours. Jacob Wassenaar is de vervanger van Hielke Bruinsma. Hij kampt nog maar een blessure, maar ik denk dat het een razendsterk parcours is. Werd absoluut rekken mee houden worden, Mat. Maar denk ik gewoon Sijsbjerm, Pietersbjerm. En dan heb ik tegelijk 2 parcours neemt die Arno Sneun in de Jong Nederland partij al heel succesvol winnen. De nummers 1 en 2. Maar ik dat parcours van de 2 dwarpen, Sijsbjerm, Pietersbjerm. Bij Kees van der Schoot, Pieter van der Schoot en Johannes van der Veen is een uitstekend parcours. En ja, een geweldige slagkracht zit erin voor Cels. Nou, ik ga Jester Litten zo even neemt, want ja, dat is toch een parcours waar je maar gewoon wat rekening mee houden. Maar in Sassilder roenom in die list hier en daar nog wel eens een outsider ontstaan waarvan je denkt, verrek, die week had ik een beetje kwijt. Ik denk bij ik zeg even nog Jesterijn. Jesterijn die wat treden in Weidem. En toen joegen ze mij een hele goede indruk. En het zou samen kunnen dat zij Joert nog eens een keer excelleren kunnen. Maar ik denk, en dat is dan maar, want dan hebben we zeg maar Ruud Sprutsen, Jacob, dat de allergrootste kanshebber toch het parcours van jou is. Nummer 39 op de list. Begint straks de keertsen op de bijvelden onder het tafersjoch van collega Helco Broersma. En ook Kingma. Ja, hij heet erbij. Pieter Jan Plat en Hans Wassenaar. Dat binnen de treien die de nood was hillen voor LKC Sonneborg. Ze wonen in een wat orenvergeerstalling de partij in Tjemeren. Ze pakten in Weidem, de eerste oordelingspartij, de premie. Een fantastisch keertsende Hans Wassenaar, de grote man van het parcours. Maar ook een man die geweldig in vorm is Pieter Jan Plat. Hij woont verleden week in zijn tannen in zijn ex-Wendwarp de Vrije Formatiepartij en Enno Kingma. Dat is een beetje het vraagteken in dit parcours, want Enno Kingma die studeert in Schotland op dit tijd. Of hij is van zijn studie in Schotland, zo moet ik het wel eens zeggen. Hij is nou oerkomen, ik heb begrepen dat die sneur arriveerd is. Nou, de kist van Tinker wel hebben dat Enno de meeste trainingsarbeid nog net verjocht had. En hoe hoorde je dan op zo'n hyperlange dag hier in Frencher op de partij? Werd 50 parcours op de list in, dat binnen er 2 meer als vorig jaar. En dan hebben we zo'n beetje wel alle kansen en outsiders neemt. Wij beginnen hier dadelijk op het Sjoekelaan. Maar de nummers 1 onder mij 12 van Tretjen onder mij 50 wordt er keerst op de voetbalvelden onder de Hertog van Saxelaan. Wij zijn Marcin Twaan, Helco Broers en ik. We houden alles van je bij en we hoeven niks te missen van de 114e editie van de Boenspartij. Hartstikke mooi. En mijn dark horse is Bolzert met Peter Versuuden, Menno Galema en Thomas Versuuden. Ben ik in koekenbakkers? Nee, kijk nou wel mooi daar inwezen als outsider. Doch ik rek nog hierbij vooruit. Bitgem, Johan van der Meulen, Steven Koster, Tjesse Steenstra. Ik nog even rekening mee houden, Jacob. Het wordt een leuke dag, man. Nou, letten er een mooie informatie. Dat doet het. Giet het u, dank u wel. En weer de juiste verzeld naar Jochen werd. En dan is die boerspartij die baant echt los met die 50 parcours. Nou, wat een losbaand is. En nou, u baant ook het zeggen, want dat is nog wel een feestvierd worden. Treien Friesen promoveerden juist naar de Eredivisie. Trainer Henk de Jong, assistent-trainer Sander van der Heijden en voetballer Mark Diemers promoveerden juist ermee de Graafschap. Na een 2-1 winst op Almere City. De eerste wedstrijd eindigde in 1-1. Die wedstrijd deed alles op en ons zit vol met emoties. Ik ben trainer Henk de Jong. Hoe mooi is dit, Henk? Ja, net normaal, hè, jongen. Ja, je mag mij maken hoe het hier is, hè. Als je de wedstrijd weer net geweldig, weer een echte kampioenswedstrijd, de tegenstander wordt beter. Maar het is juist al vaak dat ze hem gewoon winst. Ja, dat hebben we die in. Ja, dus ik zie je nog wat telt nou, toch? Ja, hier ging het om. En we geloof gewoon de laatste minuut. En, maar ja, dat ben deze wedstrijden. Maar we hadden wel weer even die in. Ja, het is dus wel aardig voor je naar de wedstrijd, maar ben je kapot al, denk ik, of net? Ik ben kapot. Ja, dit vergt een hoop, hè. En al die wedstrijden, Thomas Jonal, en daarna de hele nacht net sliepen. Nou ja, en dan komt dit er weer achteraan, als die jongens weer oplappen. Ja, het gaat gewoon een eerste kwijt terug. En ja, dan gebeurt dit. En nou valt er niet een keer fort, maar ja, dan komt de pers. En we zijn al hoe laat is het, naar de wedstrijd. Meer dan een uur, denk ik. Ja. Ben ik nog bezig. En dan maak ik aan even rust. Hè. Krijg ik wel.
Ja, natuurlijk. Ja, neem maar een lekker biertje. Ja, pak staat die rust dan? Ja, ik neem maar een biertje. Heerlijk. En dan neem ik even een stukje bal. En dan geven we lekker feest vieren. Zo komt Sander aan. Heidi. Mooi nou. Ja, Hij gaat even als je hem thuis zouden krijgen. Dat had ik aan ik in. Ik vond het wel mooi. Als daar zien, want die ben weer al hier, al jou, die vrouw is hier, die broer is er. Als ze al sprutsen naar de wedstrijd, dan net denk ik, hè? Nee, ik ga ze net sprutsen. Nee, heel apart, hè? Ik voel wel graag wat te zien, mooi achter me. Sorry, dit ga ik even filmen. Was de bril er even bij op dan? Dat één wie snel hè? Ja, ik pak maar even vast. Jeetje. Was mijn vrouwtje? Ja, die ziet helemaal kapot. Is net normaal. En wanneer is dit? Dit is het eindsignaal, daar is het eindsignaal. Ja, oh, joi. Jezus. Net normaal. Dit is net normaal. Mooi, hè? Ja. Jezus. Zo, denk je die ding het veld op? De Jes nog net het veld opkomen, maar ja, dat wist het wel. Dit is net normaal, jongen. Dat je hem dit moment had, hey, dat is toek. Mooi, hè? De spelers stoppen in emoties. Oh, sorry, dat is niet mijn bedoeling. Ja, wel, smeerlap, dikke smeerlap. Nou, dit is geweldig. Net. Machine, hey. Ja, nou ja. Dit is geweldig. Maar dit vind ik mooi, emotie, Henk. Dit vind ik mooi. Ja, mijn kameraad, mijn bandjes, mijn broeken. Ja. Top. Dat is dit haast, dit vind ik geweldig. Dit vind ik echt geweldig. Ja, dat vind ik echt top. Dank u wel. Dat mooi is, je bent zelf. Oh ja, ik wist nooit waar ze winnen. In de orenwedstrijd. Dan zijn ze, nou Henk, daar zitten we. Zo, lietse mansjes. Ja, hij trok zijn films. Ja, mooi, hè? Wel, ja. Mooi, hè? Jee! Lieve Scott. Ja, hè? Mooi vrouwtje. Dat vond ik mooi. En mijn mem van Heide. Oh, mijn mem die zit erachter. Wat lief. Wat lief. Oh, Geer, wat lief, Scotje. Dat vond ik zo mooi. Ik had ooit mijn Sanders je mem trof ik bij ONS. En weer Heide kreeg overleden. En toen trof ik Sanders je mem. En dan zei ik, wat er gebeurt, ik pas mijn hele leven op Sandor. En dan zagen we de klikring. Echt onvoorstelbaar. En nog steeds, hè, elke seconde. Dit is toch wel het om Git in het voetbal? Ja, je gaat alles om. Je gaat alles om. Fantastisch dier. Maar ik ga even naar mijn band, vrouwenband. Dan mag ik nog maar even heen, toch? Ja. Even mijn Heide mem eerst even bellen. Die meisjes die zit ik te wachten, die bel ik nog eerst even. En dan ging ik mooi naar boven, even naar mijn vrouwenband en mijn kameraden. En morgen huldiging? Morgen huldiging, ik weet verder nog niks. Dus, Nee, ik heb geen idee van. Nee, ik weet niet wat er komt en hoe laat, weet ik net. Dat zou wel een gekkenhuis worden. Dat wordt een gekkenhuis. En volgend in de Eredivisie. Oh ja, dat is ik nog zo. Ja, dat wordt mooi. Maar wat denk ik nog hoe? Zullen we nou weg? Kom eens maar een keer weg. Vind ik leuk. Je bent altijd welkom. Vind ik echt leuk. Dankjewel. Oh ja, Eredivisie is ik zo. Ja, alsof je het net weet. Trainer Henk de Jong, impeteer mij verslaghouder Roelof de Vries. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
4 minuten van Jochen waard het met Lost Frequencies en Are You With Me? Op omroepfriesland.nl en de apps van Omroep Friesland vind je net al in de 24 uur het laatste nieuws. Ik alles hoe dus radioprogramma's is daar weer om te vinden. Jij die favoriete programma's waarom bij Radio Mist. Lees alles hoe de presentatoren en DJ's. Zie je op wat voor platen krijg je het herst. Of hark je live mee. Wees maar best. Ik omroepfriesland.nl en de apps van Omroep Friesland binnen. Oorstemt op dij. En daarmee ben we van het eind van de eerste orde van deze speciale uitzending op Pinkster Mandy. Waar we het aanst over de Boerspartij dit losgiet. Waar we zo'n beetje alle favorieten beneemt, denk ik nou. Hè. Sint-Jabik en Minutski en Ljouwert, maar ook outsiders zoals Bolzert en Bitgem. Dus helaas zeggen wat de beslissingen van Geert en mij wurg binnen. En we bellen aast. Ik mij de voorzitter van de Fietsalversterrentocht. Dat is Steen van Rekken. Die Alversterrentocht hier om 4 uur van de morgen van start. Dus ik daardoor aast meer naar het NOS Journaal van Jochen Noorden. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Van de morgen binnen ze uiteenset. De 15.000 deelnemers van de Fietsalversterrentocht. Omroep Friesland docht verslag. De hele dag. Op radio, televisie en internet. En jong van 6 uur aan, alle uren de hichtepunten op tv. Alles hoe de Fietsalversterrentocht. Joet bij Omroep Friesland. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Goutum. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Goutum. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden-Friesland 2018. Hey, Susie. Ja, hoi. Zeg, jij rijdt toch in een leaseauto van jezelf? Klopt, privélease van Friesland Lease. Is dat ook wat voor mij? Nou, als je geen gedoe wil en een auto die... Ja, want ik heb hier een aanbieding en die... Wacht even hoor, dat zou ik niet doen. Privélease kan overal, maar bij Friesland Lease weet je gewoon dat het goed zit. Kijk anders even op hun website, die zegt alles. Geen verrassingen? Dat is privélease van Friesland Lease. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana, goed en gezond slapen. Privélease van Friesland Lease. Vergelijk het op frieslandlease.nl. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekactie. Bijvoorbeeld Hollandse komkommer. 2 stuks voor €1. Of Hollandse prei. 3 stuks voor €1. Wie wil dat nou niet? Dat meen je niet. Zo goedkoop. En verse pizza. Diverse soorten. 2,99. Dat wil toch iedereen? Lekker. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Over voordeel gesproken. Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot kampioen in goedkoopste huismerken. Oh, het riool is verstopt. Riool verstopt? Geen stress. Bel RRS. Rioolreinigingsservice RRS. Voor elk rioolprobleem. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Utrecht naar Amsterdam op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. Rioolprobleem? Geen stress. Bel RRS. RRS.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Amber Brandsen met het NOS-journaal. Ryanair heeft vorig jaar een recordwinst van bijna €1,5 miljard geboekt. Toch vreest de luchtvaartmaatschappij de komende jaren voor tegenvallende resultaten. Dit boekjaar zal de winst al lager uitvallen, zo verwacht Ryanair. En dat komt vooral doordat de kosten voor personeel en brandstof toenemen en de tarieven minder snel stijgen dan eerdere jaren. De luchtvaartmaatschappij verwacht wel dat het aantal passagiers groeit naar zo'n 139 miljoen, maar denkt niet dat de kostenstijgingen daarmee gecompenseerd kunnen worden. Op de Mount Everest zijn 2 bergbeklimmers om het leven gekomen. Het gaat om een 35-jarige Japanner en een 63-jarige man uit Macedonië. De slachtoffers kwamen vandaag en gisteren om bij de beklimming. Elk jaar beklimmen zo'n 340 mensen de hoogste berg van de wereld.
Meestal worden de klimmers begeleid door Sherpa's, ervaren gidsen die de berg goed kennen. Jaarlijks komen tussen de 5 en 10 mensen om het leven bij de tocht. In Venezuela is president Maduro zoals verwacht uitgeroepen tot winnaar van de verkiezingen. Hij kreeg volgens de kiesraad ruim 2/3 van de stemmen. Zijn belangrijkste tegenkandidaat, Falcon, bleef steken op 20%. Die zegt dat de verkiezingen niet eerlijk zijn verlopen en dat hij de uitslag niet erkent. De opkomst was laag doordat veel oppositiepartijen hadden opgeroepen tot een boycott. Zo'n 140 Amerikaanse beroemdheden, onder wie Oprah Winfrey en actrice Meryl Streep, hebben een open brief ondertekend waarin wordt opgeroepen om ongelijkheid van vrouwen tegen te gaan. In de brief aan de wereldleiders wordt gesteld dat 130 miljoen meisjes niet naar school kunnen en dat 1 miljard vrouwen geen bankrekening hebben. Het weer is opnieuw een prachtige zomerse dag. Veel zon met vanmiddag 23 tot 26 graden. Aan het eind van de middag en in de avond is er in het zuiden kans op een regen- of onweersbui. Morgen en woensdag blijft het warm. Ook dan is er laat op de dag kans op onweer. Dit was het NOS Journaal. Pinkstermandy 2018 in Bolzert begon om exact 4 uur van de morgen de 82e editie van de Fietsalversterentocht. In Friendship begon Nies Krek 2 minuten lien om de Noorden, een van de wichtigste partijen in het hier, de Boenspartij. 50 partoeren door mij. Wij volgen die partij zelfs van de eerste tot de laatste slag. Lig je dan aan het zwembad in Egypte? En nippend van een cocktail lees je de activiteiten uit de hotelfolder. An overnight desert trip to a Bedouin camp. Slapen in de woestijn. Leuk. Maar gelukkig weet je dankzij het reisadvies van Buitenlandse Zaken dat de Sinaï-woestijn op dit moment een risicogebied is. Voorkom vervelende verrassingen op reis. Check voor vertrek alle risico's in het reisadvies op nederlandwereldwijd.nl. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Heerenveen. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Werken, sporten, met mijn vrienden op stap. Dus ik heb helemaal geen tijd voor het schilderen van mijn kozijnen. Daarom kies ik voor onderhoudsarme kozijnen. Ik bedoel, zelfs het schoonmaken laat ik aan mijn glazenwasser over. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf 34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend highlights, vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Hey, ga je mee naar het strand? Ja, goed idee. Ga je mee een dagje shoppen? Ja, leuk. Ga je mee naar de... alweer. Met Dalvoordeel reis je met 40% korting buiten de spits. En een abonnement kost nu maar €29. Dat heb je er al uit met 3 keer een dagje uit. Kijk op ns.nl/dalvoordeel. Spaart u voor een vakantie, een nieuwe auto of voor uw kinderen? Waar u ook voor spaart, onze zelfstandige adviseurs helpen u graag met handige tips en een goed spaaradvies. Zo komt uw spaarwens nog sneller uit. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw adviseur in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Kijk op regiobank.nl voor een zelfstandig adviseur bij u in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Op tweede Pinksterdag zijn alle vrijbuitenwinkels gewoon open. Pinkstermandy. Jacob Stelwagen.
Bolzet begon oeren al, de 82e editie van de fietsalversterentocht. De Beljaars met vastzitter Stefan Rekkert van die alversterentocht. En Jerry U's verslaghouders op de route. En we bidden bij het kids de Boerspartij in Venture. Met trappertoeren meer op de list als verlinier. Set my 94 four-door Ford on fire today. And so I took her favorite pair of diamond earrings and I pawned them away. It's when she walked in the kitchen full of dishes and she broke every plate. Man, she might be the death of me, but I wouldn't have it any other way. Now she might be my cocaine, she might be my rehab. Tryna OD, but she gon' make me relapse, yeah. But if crazy is a place, then I hope they got space for two. And I know it's messed up, but I can't get enough for you. It don't matter what we say, it don't matter all the things we do. If crazy is a place, then I hope they got space for two. Crazy is a place that I hope they got space for two. She called my boss and she told him I ain't coming into work no more. And so I changed every lock on every door before she got home. If I would get a dime every time she wanna go through my phone. Man, she might be the death of me, but I know I can never leave her alone. Now she might be my cocaine, she might be my rehab. And I ain't tryna OD, but she gon' make me relapse, yeah. But if crazy is a place, then I hope they got space for two. And I know it's messed up, but I can't get enough for you. It don't matter what we say, it don't matter all the things we do. I hope they got space for two. If crazy is a place, then I hope they got space for two. She might be my cocaine, she might be my rehab, but I don't care what anybody says. She's the pain and the medicine, the problem and my solution. She knows I wouldn't have it any other way. If crazy is a place, then I hope they got space for two. And I know it's messed up, but I can't get enough for you. It don't matter what we say, it don't matter all the things we do. If crazy is a place, then I hope they got space for two. I hope they got space for two. Mr. Props en Space for Two. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Om 4 uur van de morgen, vrij betiert dus, begon de 82e editie van de fietsalversterentocht onder, ik denk haast ideale omstandigheden. Voorzitter Stefan Rekkert, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, je hoort wel eens altijd dat min waarde is, dan besluit een soort mensen toch op het laatste moment van, lid maar. Zie je nou ook een soort omkeerd effect? Mooi waar, dus Elsenier komt gewoon echt opdagen? Nou, zeker. Nou, niet omgekeerd. Dat je blij bent het idee dat iedereen komt opdagen. Die heeft vanmorgen 14.679 deelnemers die starten binnen. Dus de groepen die ik grut. Maar het is heel ordelijk trom, maar het weer het aantal toch een stukje hoger. Ja, en wat betekent dat voor mijn organisatie? Want ik bedoel, je hebt dus het maximale aantal mensen parcours. Ja, nee, je hoort rekening met max 15.000. Dus als iedereen rustig wil fietsen en er geen wedstrijd van maken, komt het wel goed. En die omstandigheden, het kan warm worden, dus je moet goed smarren, je moet goed drinken. Kan je daar niet wat voor de fietsers budgetten? Nou, als het echt nog volle warmer wordt, werden een paar grote verzorgingsposten. En ons kunnen we er 70 posten bij zetten. Dus op dit moment zijn we daar nog net mee bezig.
Wat zullen je een blied wezen? Want ideaal als dit ken het haast net, nevens mij. Nee, dat is schitterend. Mooier ken net. Dus nou dat hier stop ik. Ja, dat op dit punt ophouden bedoel je? Nee, dat is prachtig. Nee, dus het is hartstikke mooi fietsvaart. Nou, mooi. Hopelijk wel de hele doorzaak. Mooi, bedankt voor de primeur. Ja, er is niks te danken. De rest zit het dan uit. En we hebben jullie vast nog wel even. En een heel veel succes de rest van de Elfest. Dank je wel, jij bent mooi natuurlijk. Oké, komt helemaal goed. Dank je wel. Stefan Rekker, voorzitter van de Fietsalverster. Dat was jij ideale omstandigheden. Een heel soort mensen dus van start gaan. Die zorgen geregeld dat is het min waar. Dan zit een soort mensen op het laatste moment van bloemen dus. Maar dat is dus net die meer dan 14.000 mensen binnen van start gegaan. Maar de organisatie zei wij binnen berekken op 14.000 mensen. Dus dit moeten we wel kennen. En dan zullen we op de route in Dokkum. Daar is Aukje de Hoop. Hoe is het met de drukte daar, Aukje? Ja, het begint hier nou achterin. Je zegt het bij de stempelers. Gaston is de stempelaar waar ik even bij sta. Hey Gaston, in welke kaart moest je nou je stempel? Het is nu tot en met groep 9. Tot en met groep 9. Ja. En hoe laat ben die stad? Dat wacht ze naar de 6. Ik weet alleen maar, we krijgen van de omroeper te jaren tot wanneer. En dan op er werd. Dus dus vanaf groep 10 nou. Maar hoe te laat het staat, ben ik eigenlijk geen idee. Nee, want je hebt een beetje een tijdcontrole hier. Hè? Hoe zit dat correct? Ja, we hebben hier in Dokkum is de eerste tijdscontrole. En de eerste groep die maakt van 8 uur. En dan is elke groep komt er 8 minuten bij. Dus dan ben we nou, even zien, 10 keer 8 ben we 80 minuten onderwijs. Dus een 4 kwartier. Dus als je weet wanneer de eerste groep start is. En je rekent er 80 minuten bij. Dan weet je met hoe laat deze nog voor het game in. Ja, dat klopt. En dat is alweer omdat het is geen racewedstrijd. Ze mogen maximaal 24 km per uur, hè? Ja, als je dat direct verdient om de deelnemers zo vol mogelijk te verspreiden. Maar dan krijg je één grote kloof. En het is een toertocht. Iedereen van zijn plezier. En het is geen wedstrijd. Ik krijg die mission hier achter mij. Je weet van een moment petit, weet wel een wedstrijd. Want de eerste win je al 3 minuten van jou weer achter. En dan moet ze hier zitten en koffie drinken. Ja, dat is even het oors. En dat is elke keer weer hetzelfde. Mijn zoon die krijgt uit groep 8 en toen we in de 7 krijgt begonnen met groep 11 te stempelen, of groep 7 te stempelen. Dus dan ben je alle groep niet voorfietst. Ja, dan ben je heel snel. Hey, Gaston, dan maar even stempelen. Ik ga even hierheen, even achter u. Daar heb je namelijk een meneer. Zo, nou goeiedag. Of moet ik zeggen, how are you? Good, how are you? Wie bist dat? Reinse Schuurmans. En Gerrit, als je uit Nieuw-Zeeland komt, hoe zit dat? Die vertelde je. Ja, die heeft mij dat correct invloed. Nou, hij vreemde mij van, worst ik mooi fietsen, dus ik denk dat met al die wezen. Dus ik ben een paar weken in Nederland. Ik ben Arun Vreed, ben getrouwd. Dus ze kwam met hem aan de praten, we zijn met al die wezen even de Elfstedentocht. Wacht even, dit is een heel soort informatie. Dan komt u uit Nieuw-Zeeland, dan ben je getrouwd. Begin even bij het begin. Hoe lang ben je al in Nieuw-Zeeland? Een jaar is 5. Ik ben er 4 jaar verleden hindergang, maar wat nou mijn vrouw is. Dus en ben we hier weer omgekomen om even te trouwen. Dat staat wel anders. En waarom hier trouwen? Nou, omdat ik al zo lang voort ben. Dacht me, bij jou de familie hier ik weer eens wat. Dus dacht me, een mooi feestje. Ik werd een gelegenheid voor de maten om weer bij elkaar te komen. De familie weer bij elkaar. Dat zou wat. En dan combineer je dat even mooi zijn fietstocht van meer dan 12 kilometer. Ja, ik kwam 2 weken te Lien te sprake. Zeiden van, maar ze mooi fietsen. En heb ik nu nog een fiets van mij er 24 jaar wel oud. Hebben van de zolder opgepakt en hebben we mooi naam. Dus, en de fiets nog prima. Die staan nog bij Houten met hem op zolder? Ja, die staan nog bij Houten met hem op zolder. Dat is een hele harde Batavus, ja. Ja, voor mij is het wel een kilo is 14. Die van Gerben die krijgt wat lichter, maar hij fietst nog prima. En nu heeft hij naar Zeeland denk ik een lichter fietsje. Ja, naar Zeeland fiets ik wel wat. Dan heb ik wat een betere fiets als deze, maar dit doet hem ook prima. Ja. Ze hebben net een van die poets toen ze hem van zolder hellen. Nee, ik ben net zo van poetsen. Ik heb hem snel de band. Ik heb een oppomp met olie op ketting en samen wat. Ja. Nou, wat begin je aan weten, waarom ben je nou naar Zeeland gegaan, maar die vrouw? Zij is een Nieuw-Zeelandse. Dus ja, zij heeft me de mooie naam. En, nou, hoe komt ze naar Nieuw-Zeelandse? Oh, dat is een heel lang verhaal. Nou, dat heeft een hele minuut.
14 jaar geleden, 15 jaar geleden, nou denk ik haast, wie ik daar op boerderij stage. Ik heb hier mijn hele landbouwschool dingen. En toen wie ik daar op stage en heb ik getroffen. En toen hebben we hier nog een skof gewonnen en hebben we een skof in Canada winnen. En 4 jaar geleden, ja, toen naar Nieuw-Zeeland daar. Dus zo wat. En du bist vrij trouw? Vreed ben ik trouw, dat klopt, ja. En een mooi feesthand. Nou, fantastisch, hé. Lokwijs gewoon in trouwerij. Ja, dank u wel. En hoe heet het fietsen nou? Het geeft mijn best over. Ja, ik weet niet, wat ze Gerben ervan? Ja, dat gaat wel knap. Hij fietst constant voorop. En dat gaat wel aardig. Die fiets doet het wel. Dat luidt net om. Nee. Voor mij ben de voeten, maar... Nou man, geniet ervan. Een hele fijne dag, man. Ja, super. Oké. Dat we elke keer op de route van de fietsalversterren toch. Ze zit in Dokkum en ze boeren verhaal maar van Jim Sjogger de Stempelaars. Dan heb je misschien op het radio toch van Jim Sjogger de Stempelaars. Nee, we sturen ik uit bij Omroep Friesland op tv. En daar ben ik beelden te zien van de fietsalversterren toch op de route van de verslagjouwers. En meer van dat soort zaken. En dan kan ik berichten sturen. Die komen dan onder in beeld bij Omroep Friesland op tv. Dat kan via app of sms. En het nummer is 0620 499 Dus als nog hier een hashtag van dat zegt van nou, dan moet ik succes wensen of sterkte. Hangt een beetje van de mate van training al misschien. 0620 499 Goeiemorgen, het is Pinkstermandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalversterrentocht en de boemspartij in Frensen. Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar ja Herman had geen zin. Herman dacht bekijk het, maar ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. Herman was jongens die van amper een jaar. Herman dacht bekijk het, maar mijn maak's toch nog niet gaar. Het station daar moet ik razendsnel naartoe. Ik neem de trein naar India, mijn vlees is daar taboe. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. De Brada-clan voor de politie kwam erbij. Maar Herman zat al in de trein op weg naar een boerderij. In India, want daar is het zo fijn. Dag klein koud kikkerland, zing met dit refrein. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. Brada's vleesbedrijf gaf de jacht op. Financieel gezien een behoorlijke strop. Maar Herman wordt nou op een farm bij Nationrij kapot. Zijn vegan is van de baan, zijn vlees ging niet teloor. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht kijk het, maar ik stem er niet met in. Ik stem er niet met in. Hij stemt er niet met in. Herman moest naar Brada van Pikmeet. Omroep Friesland. Pinkstermandy. En Pinkstermandy is verzels traditioneel de rij dat de fietsalversterrentocht... Ja, hoe zeg je het? Verfietst wordt. Nou ja, houden het. Timo Jepkema in Sint-Anna. Goedemorgen. Ja, goedemorgen Jacob. Nou, mij het echt vrouw Buurt wezen, dat is krijgt dan krijgt daar wat voor tussen Ouderlei en vrouw Buurt, Jacob. Het lijkt het al eens vallen op elkaar op daar in het beeld. Hè. Ik weet net, als ze daar, hey, goedemorgen. als ze daar nou zo wie is maar binnen dat ik dat zei. Ik zie krijgt even op een plakje, weet je, even erop tinken maar als fietser. Want dit is zo'n gevaarlijk punt. Dus hebben we direct een geel bordje ophong. Elfstedenfietsers, let op. Je moet hier, ja, die kant op jongens. Beetje erop tinken.
Die kant. Ja, die kant. Ja, dit is correct. We zullen het een paar keer gebeuren dat je meestal op het laatste moment nog even uitwieken matten. Maar het is hier vol smoek. Heel dag had je een bushokje bij je haar. Waar je meestal thee aan drinken bent. Goeiemorgen. Ja, goedemorgen. Goeiemorgen, echte Bilkets, hè? Ja, absoluut. Ja. 100%. Ja, uit vrouwbuurt? Ja, uit vrouwbuurt, ja. Hoe laat win je van de morgen? Wanneer waren we hier? 7:30. Oh, ja. 7:30. Ja, toen waren ze al druk aan de gang, hoor. Ja. Ja, dat hadden de eerste, die hebben we al niet meer. Nee, hè? Nee, die hebben we al niet meer gehaald. Die ben al eerder. Ik ben toch even nieuwsgierig. Wat zit er in de poesje dat je op mijn naam ha? Nou, daar hadden we de thee in, we hadden de koek erin en we hebben wat banaan metgenomen. Kies je niet een halve dag met leeg maag staan. Nee, dat moet goed voor jezelf zorgen. Ja. Absoluut. En Ja. wat zei ze hem nou? Zijn er fietsers? Nou, als wij wat bijzonders zien, dan roepen we even van, we klappen en we roepen even van hoi. En hoi, ja. Ik schrok een beetje. Correct. Want ik dacht, er staan 2 fietsers met pannen. Ja, nee, dat is niet zo. Nee, die komen bij haar oom en tante en dan alle jaren daar even koffie en gebak, hè? Mag maar even hier, hè? Ja. Goedemorgen. Hoi. Nou dacht ik, je hebt haar pannen. Nee. We staan even bij de familie. Ja. Even alle de verzorgingspost. Ja, de verzorgingspost. Even een lekker kopje koffie en gebak en heerlijk. Ja, de Dus- fietsen die zullen er creërs uit, hè? Dat Ja. is prima van elkaar. Ja. Ja, maar je mag er nog wel bol zetten, denk ik, hè? Ja, dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Ongeveer hebben wij rond 9 uur, 9,5 uur fietstijd. Nou, nog even wat pauze. Dus laat staan 10,5 uur, dan zijn we binnen. Oké. Wat wordt het geheime wapen, Joort? Goed eten, goed drinken. En, af en toe rust. Ja? Ja, af en toe even rust. Oké. En je bent de gast bij? Familie van mijn vrouw. Ik ben 2 dagen geleden getrouwd. Dus, nou, lokweeske. En ik wou hem fietsen. Dus ik zei, ik wil wel fietsen. We gaan niet op huwelijksreis, ik wil wel fietsen. Kijk eens even, ja. Nou ja, en je houdt wel goed de meesten even verzwargen? Wij gaan ze goed verzwargen. Lekker een bakje koffie en appeltaart natuurlijk. Dus en we staan mooi om iedereen aan te moedigen. Ja. Dus, het is wel heerlijk waar, hè? Heerlijk waar, dus wat wil je nog meer? Ja. Ik moet voorstellen. Ja. En wanneer zie je weer een fiets op? Nou, de collega die komt er zo aan. Die had een andere starttijd. Dus hier wachten we even over. Dan nemen hij nog een bakje koffie en een kwartiertje. Dan gaan we richting Dokkum. De grootste drukte liep het een beetje voorbij. Maar hoewel, ik zie je wel een klofte meisje nog aankomen, hè? Ja. Nou ja, dat zijn de snelle groepen en de langzame groepen. Dan moeten een paar even inhalen. Nou, dat moet even rustig. Ja. En vooral als de fietspaden wat kleiner worden, dan moet je even achteraan sluiten en rust nemen. Wij gaan nog heel even gauw verder. Ik zou zeggen succes, hè? Dankjewel. Oké. Wij gaan nog even heel gauw verder. Hoi. Naar de meesten die hier zitten op een bankje. Die zitten hier heerlijk met het zonsje erbij. Goedemorgen. Hoi. Jim had een gadelijk plakje hier, hè? Lekker in de scène, hè? Oh, ik ben jaloers. Ja, hè? Ja. Oh. Wat een heerlijk plakje. Ja. Hoe liep het op het stuit hier in vrouwbuurt? Ik bedoel, je bent een beetje je zit hier al een heel skof tegen ik zei. Nou, nee, een uurtje misschien. Oh. Dus, Maar- valt mij. Alles in water? Ja. Ja. Weer goed, ja. Oké, goeie zaak. Nou ja, de vlagen hingen het uit, hè? Dat is de Beeldse vlagen. Ja, de Beeldse vlag uit, ja. Ja, net zoals tegen de Waardhoeken, de Beeldse vlagen. De Beeldse vlag, ja. Daar blijf ik bij, hoor. Wij blijven met beeld. Ja, nou ja, vanuit het beeld is alles hier op een route goed, Jacob. Mensen maar er wel om denken. Goed smarren, hè? Hé? Goed smarren, Ja. in de zin. Ja, zeker. Ja. Nee, maar had ik nog fans deed, zag ik wel ik wil daar in Fraborn. Dus verslag jou, Timo Japkema. Omroep Friesland. Pinkstermandi. De Boonspartij in Frencher. Ja, en die is echt los. Zoent Njugnoorde 50 patronen op de lijst. Daar binnen er nevens mij 2 meer als linier. Gaat om editie nummer 114. Ja, Geert, de eerste partijen.
Die ben los, want we hebben keertje hier op het Zoekelaan in Treijen-Perken. En we blijven even op het beeld, want van vrouw Buurt gaan we naar Sint-Jabek. Dat leek het toch niet zo bot op een ander, zou ik zeggen. In Sint-Jabek, dat keert met Sil Leistra als vervanger van Bouke Triemstra, Teerke Triemstra en Reens Hiemstra. Sint Weiden met Teun Bouma, Jip de Bakker en Remmelt Bouma. Dan zou je zeggen dat de fiets Sint-Jabek om in de sfeer van de dag te blijven toch heel makkelijk terug in. Nou nee, dus het is weer typisch Sint-Jabek eigenlijk. Zo'n begin van een toppentour. Dat visten te volle flaat is, maakt het dan een opslag. Al een stickers 8 nog een opslagmisses noteerd had. Ja, en dan bleef Weidem gewoon bij. Het is echt bijbleven, want het is spullen is size gelijk daar. En dan moet Weidem opslaan. En dan keer ik samen met wijzen dat Sint-Jabek dat eerst een spul achterkwam. Toen weer gelijk kwam. Nou weer een eerst achterkomt. Het is een hele drege, mooiste start vast de Sint-Jabuursters. Die nou de karmaster eventjes haar hebben voor op Teerke Triemstra. En hij zei de linkspat rek omheen. Jenko Sieperda, de skiertjochter, maar erheen. En we hebben het eerste traditie hier op het Zoekelaan. Want de karmaster, een dame waarvan ik de naam net weet. En die werd nog eens een keer geconsulteerd door skiertjochter Jenko Sieperda. En die zei, die dame dan, die bleef erbij. Die bal is voor, of die zit. En dan zit hij dus. En dat wonderbaarlijke verhaal dat wij hem nou een trui om het waar vastsprong neemt sinds Sint-Jabek. Het zal misschien het andere volle gevolgen hebben, maar het zal jou wel aan hoe mooiste de start is. Noem eens trui en fjouwer, Grauw, het Wetterloon, Martijn Olijnsma, weer even back in town, Nolke Bergstra en al. Ekkel ophouden, maar hij komt eventjes weer waarom. Dat deed hij trouwens in Frensje op de eerste vrije formatiepartij al in die woenie. Zij keert zich in de familie Nicolai, het Jelsum Kwaai en Britsum, Wim Henk, Ibo en Haaien Jan. En ik zag daar een tussenstand in van Treien om hier in het vat Jelsum Kwaai en Britsum. En dan ballen. De namen die misschien wel het meest onsprekend is op deze lijst. Kannengieter. Gerben Jelke, Gerbrandi, René Anema in 2012 PC-winnaar in Pieter Hofstee. Zij keert zich in Oentjerk, Thomas de Vries, Kees en Barel Bos. En wat hing het ter onder de Telegraaf? Daar hing het een spul om het eerst, vastsprong in het vaardeel van Oentjerk. Nou, zit al hier nog tegen bij elkaar. Voorlopig schreeuwt Weidem hier even een heel liet stikje skiernis. Toch heel brutaal en met help van misschien wel een arbitrale dwaling en een protte boetenslager van Sint-Jabek. Een 3-12 vastsprong zijn een van de favorieten. Verslaghouder Geert Fortuyn met de eerste partijen op de Boerspartij in Frencher. Dadelijk in het programma op Pinkstermandi. Meer keersen zelfs, meer fietsen en ik het regionale ijs met Jan-Luc de Haan. Haal neer uit je zaterdag met de combi-modellen van Skoda. Ze zijn namelijk een stuk ruimer dan de concurrentie. En dat scheelt. Een hoop gehannes bij de bouwmarkt bijvoorbeeld. Ja, nou kan de klep dicht. Oh, waar ga ik dan zitten? Of een half uur passen en meten met dat dure bankje om erachter te komen dat het toch niet past. Oh, pas op! Dat is wel design, Peet. Profiteer van de ongekend ruime Skoda combi-modellen op jouw zaterdag. Dat is meer ruimte voor hetzelfde geld. Skoda. Simply clever. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Je rijdt nu de ongekend ruime Skoda Octavia Combi vanaf €177 bijtelling per maand. Profiteer tevens van €2200 klantvoordeel. Kijk voor de actievoorwaarden op skoda.nl. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf €34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend highlights. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Kwestie van timing. Het is exact jou wat zien.
het regionale nieuws met Jan Dirk Daan. Jan Dirk, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, daar wist het al vanzelfs, maar van mensen die krijgt de radio inschakelen of de televisie inschakelen is het misschien nog nee, want de 82e editie van de Fietsalversterrentocht is van de morgen om 4 uur weer uiteenzet. 15.000 mensen die zitten alweer op de fiets om de goed 230 kilometer door de provincie aan te lezen. Dit is voorzitter Stefan Rekker van de Fietsalversterrentocht. Het is weer los, hopelijk een hele mooie dag. Dinsdag kom ik wel weer waarom. Ik hoop dat tot de laatste fietser, dus tot 12 uur is schitterend warm brood. Dan de zoet helemaal top wezen. De fietsers zelf hadden er weer nog 10, want het waarschucht er goed uit. Het lijkt een mooie dag te worden. Ja, dat wordt het. Ik word heet. 24 graden is het door. Dus dat werd mooi. Ik heb er 600 kilometer van trainen, dus het zal wel goed komen. En in de peloton van de Alverstede Rieders ben ik weer een protte deelnemers die de tocht al vaak dien hebben. 60 keer of meer is intussen geen uitzondering meer in de geschiedenis van de tocht, maar 100 keer, dat verwachten ze net. En er is ik wel een rekkensomke vernedig en dat somke hebben Jan ter Braak en Akke van de Werf uit Hogeveen maken. Akke fietste de tocht 44 keer, Jan fietste al 56 keer en ja, dat is maar ook 100. Het is mij met een paplepel ingegoten. Mijn 2 broers die mochten al fietsen en ik moest maar wachten. Maar goed, zodra het dus mocht was ik van de partij en dat is dus continu eigenlijk doorgegaan. Behalve dan die MKZ-crisis. Hoornijs, de kustwacht, had de nacht op de Noordzee om een nacht zocht naar een vermist bemanningslid. Westelijk van Texel wie een man op boord slang van een Keervaardijskip. Om 12 uur is ophouden maar zieken omdat de persoon net meer in leven wezen zou. Om 11:09 en juster sloegen de bemanningsleden een alarm over de vermissing. Het bemanningslid wie om 3 uur voor het laatst jongen. De KNRM had zocht maar 3 reddingsboten en er is een helikopter inzetten. De laatste deelnemer rond de Alverstede Ultra-ren is juist rond het begin van de jonge aankomen bij de finish in Bolzert. In totaal hebben 19 ultrarenners de tocht van 230 kilometer volbracht. 20 deelnemers moesten onderwijs op Jan en een persoon wie sneun al net meer starten. Bij de ultrarun draven de deelnemers de hele tocht achter elkaar, dus zonder te sliepen of lang te resten. Binnen 22 uur moet het gebeuren. Ze kwamen uit onder andere België, Nederland, Engeland, Frankrijk, Duitsland, Zweden en Japan. Silvio Teunissen wie de bedenker en draafde zelfs ik mee. Hij kwam als een na laatste binnen. Ik ben blij dat ik er ben. En opgeven is nog een optie voor mij. Dus vandaag ook niet. Dus we zijn er gekomen. Spartathlon, Milaan San Remo, Friese Elfstedentocht. En nu is het klaar. Klaar? Klaar. Nooit weer? Nooit weer. De overwinning van de Graafschap op Almere City van Juster had een opvallend Fries tintje. 3 Friesen die staan naar de basis van de promotie van de club uit Doetinchem. Dat binnen trainer Henk de Jong, hij komt uit Drachten, assistent-trainer Sander van der Heijden uit Snits en voetballer Mark Diemers uit Ljout. De eerste wedstrijd eindigde in 1-1, dus moest het Juster gebeuren. Het was de wedstrijd vol emoties en Henk de Jong wie Juster naar in eigenlijk helemaal kapot. Ja, dit vergt een hoop. Hè. En al die wedstrijden, Thomas Jonal, daarna de hele nacht net sliepen. Nou ja, en dan komt dit er weer achteraan, als die jongens erop lappen. Ja, het gaat gewoon een eerste keer terug. En dan gebeurt dit. En nou valt er niet een keer voort, maar ja, dan komt de pers. En we zijn al hoe laat is na de wedstrijd. Meer dan een uur, denk ik. Dan ben ik nog bezig. En dan maak ik aan even rustig. Nou, die reis die krijgt er, wilde ik het waarberucht voorlezen, want er is volop zin in Joort en er is een graad 24, dus dit een matige wind uit het eerste. Na het eerste juni is het nog zo'n 20 graden en morgen ik alweer zinnen, dan is het 23 graden en de dagen daarna bloot het ik warm. Mooi zinnen. Oké, Jan Dirk, dankjewel. Nu bij Stella, de e-bike proefritweken. Maak kennis met alle nieuwe Stella e-bikes en maak een uitgebreide proefrit. Profiteer van kortingen tot €650. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stellafietsen.nl. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je, tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Bezoek een van de Stella e-bike testcenters. Maak een vrijblijvende proefrit en profiteer van hoge kortingen. Alle e-bike testcenters zijn op Tweede Pinksterdag geopend. Op Tweede Pinksterdag zijn alle vrijbuitenwinkels gewoon open.
Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? 555 euro korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf 34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend highlights. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op tweede Pinksterdag geopend. Jacob Stilwagen. Pinkstermandy. En Pinkstermandy in Friesland. Budget voor zelfs Keertsen. Het budget de fietshal was sterren af, maar net alleen dat. Want we kregen een appje van Volkert. Jullie, Marco en Willem, succes in Kolm met de autocross. Dus ik die vind je het plak in Friesland. Dit is muziek van Hansen en Bob.
Muziek weer dat van Hansen. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Ja, Pinksterman is fietsen, Pinksterman is skaatsen in Friesland. Heel even zoen op het Zoekerland, waar het best wel spannend weer tussen Weidem en Sint-Anne. Trein 2. Maar 50 partoeren hoor je zelfs net op het Zoekerland. Dan heb ik erbij veel nodig. En dat is verslagjouwer Helke Broersma. Nou, ik Helco hier wij heel min. Ja, de Helco is heel min te verstaan. Ik Geert nevens mij wel. Dus Geert, ik stel voor dat we het eerst op het Zoekerland even oppakken. Ja, ik denk, want ik heb de Helco ook net. Ik denk, nou, liet ik dan even oppakken. Ik kan er even versleuteld worden onder de techniek. Ik ga die toch even vertellen hoe wij hem zit Sint-Jabek. Want het is uiteindelijk 4 om het rijden van Sint-Jabek. Die nou afstand begint te nemen. En eindelijk zo'n je ze kennen. Te volle flaten zo'n opslag. Maar toch de 4 om het rijden voorsprong nou voor Sint-Jabek. Ten opzichte van Weidem. Grauw, Chin, Jelsum, Kwaaiem, Britsum. De familie Nicolai. Ja, die zit voor de familie Nicolai. Maar het wordt op dit stuit 4 om het 2 in Harden-Vadiel. Grauw, Mat dus hield hij het in de achtervolging. En dan 2 toeren die de Boenspartij zeker net winnen zullen. Maar mooi dat ze er wel mee doen. Dat binnen Balk en Triewaren. En daar is het op dit stuit 4 om in het Vadiel van Triewaren. Die toch jussie sterker is als Balk. En dat ik knap naar Utrecht brengt. Ik weet niet of de verbinding met Helco hersteld is. Dan mag hij beginnen. En Oors Jacob, dat moest allemaal. Nee, dat slaat het net. Nee, er is wel een soort leven, maar Helco zit er net tussen. Dus nee, nou, dan hadden we het nog van hem te horen. Het keertsen dus op het Zoekerland. Daar krijg je toch aardig de voeten onder het got. Die rijdt wel achtertje wij nou met rijm of jou voor. Dus het liekt het bloedkeersen goed te komen. De fiets zal versterren toch. Auke de Hoop in Dokkum. Hoe is het daar? Wij staan hier bij het wetterpunt. Het meestal dus wetteren, heli kennen. Even een dingetje voor de organisatie. Waarom is er 1 waterpunt voor 15.000 man? Nou, dat zit haast eens in vrede. Waar ben jou? Wat zeg je? Wie bent u? Ik ben Henk. Hoi. En waar komt Henk vandaan? Ik kom uit Amsterdam. En komt Henk wel vaker hier Ja, dat komt er heel graag. Maar ik vind het wel leuk als er wat meer waterpunten voor 15.000 man op een dag als vandaag zijn. Dus als je dat even kan doorgeven, dan gaat Henk even in de rij staan. Nou, doe dat Henk. Wij gaan het even doorgeven. Ja, want op zijn dag is dat het zo warm is, dan hebben we wel het nodige bij het nodig, hè? Ja, zeker. Water is altijd belangrijk voor onderweg. Net zoals eten. Ja, en dan maakt het hier even snel, dus je wil gauw weer verder. Dus wij jaren eens even bij de volgende. Nou, goeie. Nou, goeie. Wat ben je onderwang? Nou, dat heeft wel trot, Henk. Wat doe je? Nou, ik ben even naar te fietsen, maar dan ben je nog volle meer. Ja. En het is toch waar, hè? Ja, bliksem. Moet wel even wat in, nou. Heeft u nou deze 2 bidonnen al leeg erop? Ja, wees. Dus er komt nog volle meer water gewoon. Want hoeveel zit erin? 1 liter? Nee, zo'n hondse zei. Ja, dus maak hoor je dit Ja, 1 liter. En dat heeft vanaf van de moment. Hoe laat is het voortgang? Kwartier of 4 van huis uit. En wat heeft dan verder al eten en dronken en zo? Nou, wat krentenballetjes en wat broodjes en ja, wetter vooral natuurlijk nou. Ja, en heeft dan gewoon wetter of heeft er door straat niet ik ga even op wetter verder. Zodat we heel koekjes en alles, dus er zit er genoeg zoeker in. Wat heeft u een enorme helm heen? Ja, mooi hè? High-tech nou. Wat is dit voor helm? Nou, gewoon een fietshelm. Met een bril erop. Dan heb ik geen les van losse brillen en michtjes ertussen en alles. Ik vind het perfect. Ja, dit ligt wel een skihelm haast. Ja, dat is meer wat te waren, maar dit waar. Dat doen we maar net. Maar is deze nou makkelijk omheen schoon? Ja, wees. Het is gewoon zo omhoog flappen. Nou heb ik even een gezicht bij nou. Ja, wie is dat? Ik ben Jurgen van der Garst. Ik kom met snits. En du bent een fanatiek hutfietser? Nou ja, fanatiek. Ik ben natuurlijk altijd fanatieker, hè, maar... Hoeveel fietst zo? Nou, 2-3 keer in de week. Met de club, de IJster. Iets nets wij. En nou ja, zijn met IJs dan stappen we lekker op een fiets en gaan we de skieler in. En in de winter dan gaan we op een redens verder. In Lauwert en in Tialf. En wist je nog maar een hele ploeg? Of? Nee, ik moet even een per inheli. Nou, dan lid je bij heen. Ja, best nou, hij in wetter en ik wens je een soort succes. Ja, dankjewel. Even de gas erop. Ja, werk ze nog even dan. Ja, dankjewel. Jo, hoi hoi. Hey, fijne dag, hoi. Verslagjouwer Auke de Hoop in Dokkum.
Willem Visser is soentenier routecoördinator Noord bij een fietsalverstedentocht. We zullen laatst met een belly. Dan doen we naar de muziek van Pink. Dit is Beautiful Trauma. We were on fire, I slashed your tires. It's like we burn so bright, we burn out. I made you chase me, I wasn't that friendly. My love, my drug, we burn out. Oh. 'Cause I've been on the run so long they can't find me. You're waking up to remember I'm pretty. And when the chemicals leave my body, yeah, they're gonna find me in a hotel lobby. 'Cause times they keep coming all night, laughing at some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, beautiful trauma. My love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my drug. You punched a hole in the wall and I framed it. I wish I could feel things like you. Everyone's chasing that holy feeling. And if we don't stay late, we'll blow out. Blow out. 'Cause we've been on the run so long they can't find us. Who's gonna have to die to remind us that it feels like we chose this blindly? Now I'm gonna fuck up a hotel lobby 'cause these times they keep coming. Last night I might have messed it up again. Some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, beautiful trauma. My love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my love, my love, my drug. Oh, my love, my drug. Tough times they keep coming all night, laughing at some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, beautiful trauma. My love, my love, my drug. Oh. Beautiful Trauma, muziek weer dat van Pink. Ja, Willem Visser, die is de routecoördinator Noord bij de fietsalverstedentocht. Dus hij soentenier. Pardon, hij hielp eerst bij de sopuitdeling in Balzert. Toen water haatlogistiek en catering in Balzert. Ik zou zeggen, haatsop. Dus een mooi promootje maken. Nou, de stem bij jou natuurlijk, gast. Het is altijd al 10 voor 10. Willem Visser, goedemorgen. Goedemorgen, Jacob. Ja, gelukkig ben je beter bij stemmen dan ik. Ja, ik ben eigenlijk goed bestemd, ja. Ja, mooi zo, mooi zo. Ja. Nou, dan mag het ook meester wordt met dan. Hoe is het op Route Noord? Ja, goed. Het rent mooi terug. We zijn nu op dit moment in Dokkum. Dat is hartstikke gezellig. Je meer op de achtergrond korf begint weer. Voor de band is je van alles regelen, springkasten. Nou ja, dat rent al mooi. En wat doet de routecoördinator precies?
De routecoördinator die onderhoudt natuurlijk het contact met de rionhoofden. Dus alle steden die hebben een rionhoofd. Daaronder houden wij contact mee. Wij zorgen dat de route er goed bij loopt. En als er wegwerkzaamheden binnen, zorgen wij of we daar wat oplossen kunnen. Eventueel route omgooien. Of in overleg met de gemeente dat we de route ompassen kunnen. Zodat we er ook juist langs kunnen. Ja, want dat weer wel een beetje het verhaal van de laatste dagen. Ik heb op die part van de route, bijvoorbeeld bij Holvert, er zijn toch wel wat wichtige wijzigingen trofeerd. Ja, klopt. Ja, het is voor mij voor het eerst in 30 jaar dat we weer eens langs de CD gaan. Nou ja, dat is wel een grote wijziging. Ja, Duivens ook het dorp, maar Halm, Verwet en Marm en Blijen. Ja, het komen we op dit moment even net over. Nee, het vooral te klein met werk onder dik, begreep ik. Ja, onder die oude dik, daar komt mijn fietspaad. Ja, van Halm naar Holvert en dan moet je de route even omlezen dus. Ja. Dus. En alles verint voorspoedig ontnota? Ja, volgens mij wel. We hebben al weinig aanklank onderwijs gehad. En ja, het is prachtig waar. Fietsers zijn enthousiast. Iedereen die zit maar een glimlach op de fiets. En nou, is leuk om te zien. Ja, dat is ook zo. Nou, super. Hoor dat zo. Misschien hebben we later nog even contact. In elk geval bedankt voor nu. Oké, bedankt Jacob. Fijne dag. Dank u wel. Doe ik. Willem Visser, routecoördinator Noord van de fiets. Alversterretocht. Hij is dat zo'n en hier. En dat we toch horen de noordelijke route hebben. Timo Jepkema, die is op die route. En het water al neemt bij de Sediekdel. Dus dan kom je eens een beetje bij Marm uit, Timo. Ja, dat is correct hier. Dat is correct hier. Maddelijke kind had ik net, denk ik, Jacob. En wat een plaatsjes hier. Ja, die fietsers moeten er misschien een beetje onwennen. Dat zie je dus links afslaan moeten. Richting die zeediek. Aan de andere kant is het, denk ik, echt wel even lekker. Dat je daar, vlakbij die dik, even een beetje een koeltje hebben. Want dat is echt wel nodig, hè? Want het is wel warm. Nou tref ik hier twee meesten. En die shirt, ja, nou, ik moet ze voor de radio toch even beschreeuwen, denk ik. Ze hebben slingers op het tandem. Ze zijn in het roze kleid. De ene is dan roze, de oor heeft dan een soort van Duits pakje aan. Er zitten wat discoballen zitten op de fietshelm. Ja, Koert, dit mag je hem toch even uitlezen. Want waarom zul je hem er... nou ja, ik wil net zeggen dat het er nu voor uitzet. Ik zeg zo, waarom zul je hem er zo mooi uit? Ja, dat heb ik net bedacht. Het zou wel zijn van mijn collega, die is zo kaarten voor iets regelen. Nou, ik zei, nou regel ik een fiets. En dan had een vrouw van deze collega die had de onkleding volledig verzwargen. Nou, dat is wel slagen. Ik had maar gewoon een hier. Ja. Ja, je moet het daar hem van hem en dan maak ik me mooi klein aan. Mooi roze is net lelijk, zeg maar zeggen. Nou, ik kreeg een complimenten onderwijs, dus dan is het hartstikke goed. Ja, je bent even stoppen hier, je bent even van een fiets af. Hoe gaat het dan nou, hè? Ja, best. Het waait stevig, maar dan moet je trotrabje en zwaar je goede harde banden. Ja, want de tandem die je wel op berekenen? Ja, hij hier een lekker boon, ja, dat weer wat een minpuntje. Je mag lekker boon houden. Ja, zeker. Nou ja, dan moesten we natuurlijk even een goede luchtpomp hebben om er wat bar in te krijgen, want dat was dan echt heel zwaar. Bij wie dat? Bij Hazel. Oh, en wat gingen we toen door de holle in, Hendrik? Dat was toch verschrikkelijk best, hè? Nou ja, ik heb racefiets, hè. Dus Nee. deze maast de ouder water helemaal uit elkaar sleutelen. Oh, heen. Oh, nee wel. Nou, dan hoop ik dat het daarbij bleef, wordt. Nou, dat hoop ik echt, want daar was een halve op. En waar steen je al hier op je te wachten? Nou, dat is mijn dochter en daarna 2 dochters en mijn en mijn vrouw. Ja, wat het is dan echt weer mooi dat je hem... Dan komt je uit Marmwijk. Ja, nou ja, daar ben ik geboren. Ik ben nu in Haarlem. Dus, Oké, in Haarlem. Ja, dan is dit het eindje. Werd het lekker gaan, mat. Ja. Weet je toch even op krachten komen, mat. Is het mooi trouwens dat je deze route nou hebt? Heen bij de Sediekdel? Ik weet het niet. Er waren net volle mensen, dus dat is gezellig. Dat zou mooi waren. Ja. Nou, ik zou zeggen, game die kant weer op, of... Ja, we moeten je net snel over praten, maar daar komen we natuurlijk nooit bij willen. Nee, nou, heb je met een geheim wapen, Joert? Pure PK's. Pure PK's. Ook, nou, zal ik dan vaststellen dat dit het geheime wapen is, Joert? Oh, hartstikke mooi. Piepermuntje? Ja, zeker. Je hebt er altijd in. Stuur eens even aan. Wat? Moet je een beetje helpen? Ja. Een beetje krachtvoer erin. Eentje van Koert en eentje van Hendrik. Zo. Allee. Nou, bedankt. Zwarte hand van de ketting. Dan moet het goed komen, Joert, hè? Mooi succes. Jo, bedankt. Verslagjouwer Timo Jepkema. We zoeken nog even op het Soekelaan bij het Keertsen, de Boenspartij in Frencher. Editie nummer 114 al. We binnen 4 voor 10. Ik denk, Geert, de eerste partij moet er nou zo'n beetje die in zijn, zoals het een hele lange dag. Ja.
Nee, er zijn al een aantal partijen uit, maar hier nog net. En dan zal die dat verbazen. Maar Sint-Jabek, die maakt het nou denk ik wel aan. Ze staan 4-4 voor. Ik denk nou 4-3, dan komt het wel goed. En dan wordt het toch nog 4-4. Komt Weiden weer waarom. Het is een beetje tikkie blamerend toch wel wat Sint-Jabek is. Let ik al eens Bouke Triemstra er net bij. Maar Teke en Triemstra en Reense Hiemstra die hier dit toch even wat professioneler allemaal. Nou, dat zal nou dadelijk wel gebeuren. We hebben toch een mooie peerslagers jongen vanuit het perk. Want daar functioneert het al hier wel redelijk. Dan ga ik naar Groutje, Jelsum, Kwaai Britsum. En dan zag ik daar dat het 4-2 is in het vadiel van het parcours van de Britsumers. Wim Henk Nicolai, Ibo Nicolai en Jan Nicolai. En ondertussen een 6-2 vastsprong weer van de Grauw. Die binnen er ook nog net aan. Balk en Oentjerk die houden het ook nog even gaande. Daar is het 4-2 en 6 gelijk nou. 4-2 in het vadiel van Oentjerk. Die zoen nou dus die een werkmaatje kennen. Maar René Anema voor in het perk weet je dat al helemaal nooit. Dan heb je uitslagen van de bijviool. Dan werd we sleutelen hier onder de verbinding. Komt al hier goed. Voor de mensen die het meest kreeg toe is nummer Santje Stiens. Nummer 18 Minneskeer. Dat wint Minneskeer. Maar 4-2 in Skinner 6. Nummer 19 Jester Littens. Ik vind het een outsider. Nummer 20 Grace. Skinner 4 weerst en 6 gelijk. Jester Littens wint. Dan nummer 27 Jesterijn. Ex-outsider. 28 Reduzum. Jesterijn wint. Skinner 4 weerst en 6-2. En nummer 29 Amsterdam. Nummer 30 Weensum daarin. Wezen maar 1-5 en 4-6. Dus dan ben dat de uitslagen zat hij op dit stuit bekend binnen. En op dit stuit kun je hem daar echt bij voegen. Sint-Jabek, want wint uiteindelijk dan toch van Weidem. Dat gaat mooizamer als dat ze zelfs verwachten en hopen hier. Maar er komt een staan onder de Telegraaf te hingen. En dus ik op de lijst staan. 4-5 en 2-6. Sint-Jabek wint maar die wedstrijd, die partij. En dan moet ze haar even goed concentreren op dat wat er nou komen gaat. Want dat zal in de rin van de dag alleen nog maar dreger worden. Straks Jelsum, Kwaai en Britsum, dat is wat voor de highlight. Nou, en dan moet je maar weer zien hoe je dan in vorm binnen. Maar Sint-Jabek, toch woon van Weidem, Lestig, Weidem. Altijd Lestig. Ja, absoluut. Nips meer de woorden uit de molen. Eerst nu al bij de Boenspartij. Ja, de eerste wedstrijden in de eerste omloop binnen dus verkeerd. De eerste winnaars van de eerste omloop binnen is bekend. Daar hebben we door Sint-Jabek, waar we door Minneskeer, waar we door Jester Littens, Jesterijn en Weensum. Dadelijk het NOS Journaal. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Goutum. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Goutum. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden Friesland 2018. De Campina Open Boerderijdag komt er weer aan. Ontdek op tweede Pinksterdag waar de kracht van Nederlandse zuivel vandaan komt. Laat zien hoe snel je bent op de Boerenstormbaan en meet je kracht met melkbusheffen. Toegang is gratis voor het hele gezin. Kijk op Campina.nl voor de boerderij bij jou in de buurt. Sterk met Campina. Ik was echt zo geholpen met die kinderwagen. Jij hebt het recht goed te doen. Een tienermoeder helpen bijvoorbeeld. Met wat oude babyspullen geef je tienermoeders een voorsprong. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf 34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend highlights. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. In Tilburg is gisteravond een man een zorginstelling binnengedrongen en heeft daar het personeel met een mes bedreigd.
Een van de werknemers wist de hulpdiensten via het brandalarm te waarschuwen. Agenten konden de man met behulp van pepperspray en een politiehond overmeesteren. Hij raakte lichtgewond. Het is niet duidelijk wat zijn motief was. Het personeel krijgt ondersteuning van slachtofferhulp. Ryanair heeft vorig jaar een recordwinst van bijna €1,5 miljard geboekt. Toch vreest de luchtvaartmaatschappij de komende jaren voor tegenvallende resultaten. Dit boekjaar zal de winst al lager uitvallen, zo verwacht Ryanair. Dat komt vooral doordat de kosten voor personeel en brandstof toenemen en de tarieven minder snel stijgen dan eerdere jaren. Op de Mount Everest zijn 2 bergbeklimmers om het leven gekomen. Het gaat om een Japanner van 35 en een man uit Macedonië van 63. De slachtoffers kwamen vandaag en gisteren om bij de beklimming. Elk jaar beklimmen zo'n 340 mensen, de hoogste berg van de wereld. In Venezuela is president Maduro, zoals verwacht, uitgeroepen tot winnaar van de verkiezingen. Hij kreeg volgens de kiesraad ruim 2/3 van de stemmen. Zijn belangrijkste tegenkandidaat, Falcón, bleef steken op 20%. Die zegt dat de verkiezingen niet eerlijk zijn verlopen en dat hij de uitslag niet erkent. De opkomst was laag doordat veel oppositiepartijen hadden opgeroepen tot een boycott. Het weer dan nog. Het is opnieuw een prachtige zomerse dag. Veel zon met vanmiddag 23 tot 26 graden. Aan het eind van de middag en in de avond is er in het zuiden kans op een regen- of onweersbui. Morgen en woensdag blijft het warm. Ook dan is er laat op de dag kans op onweer. Dit was het NOS Journaal. Dadelijk in het speciale programma bij Omroep Friesland op de radio 92.5 FM. Pinkstermandi, keertsen dus en fietsen over Alversteden. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen? Schat, ik ben thuis. En heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras? Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Het scheelt me een hoop poetswerk, voornamelijk in de badkamer. We hebben geen kalkaanslag meer. En tevens het niet meer verkalken van het binnenwerk van onze apparatuur. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Bezoek een van de Stella e-bike testcenters. Maak een vrijblijvende proefrit en profiteer van hoge kortingen. Alle e-bike testcenters zijn op Tweede Pinksterdag geopend. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf 34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend highlights, vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Nu bij Stella, de e-bike proefritweken. Maak kennis met alle nieuwe Stella e-bikes en maak een uitgebreide proefrit. Profiteer van kortingen tot €650. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stellafietsen.nl. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Pinkstermandi. Jacob Stelwagen.
Pinksterman die bezit fietsen en keertsen in Friesland. Maar vol meer, want we kregen een app van Volkert. Jullie en Marco en Willem, succes in Kollemij de autocross. En de motors, auto's en Solex en Reviewed de Olversterrentocht. En aansterren we hoe het bij de Solex en Geert. Al deze evenementen, tenminste het fietsen en het keertsen, ben ik te volgen op DijTV bij Omroep Friesland. En je kan berichten sturen via de Omroep-app. Die komen dan onder in beeld op televisie voorbij. Dat je meer succes wenst willen of sterkte. Het is maar trekken wat het meest verlet van is. Broek daarvoor de Omroep-app en stuur dus een bericht. Hey Fonsi. Oh no, ¿qué pasa de mí? Hey, yeah. Tengo en esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, échame la culpa. Okay. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. Yeah. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, Échame la culpa. Solamente te falta un beso. Solamente te falta un beso. Ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Solamente te falta un beso. Solamente te falta un beso. Ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Okay. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. Yeah. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. Solamente te falta un beso. Solamente te falta un beso. Ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Solamente te falta un beso. Solamente te falta un beso. Ese beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Échame la culpa, zoals ja, mij maar de schuld, van Louis Fonsi. De motor Olversterrentocht, daardoor hien we het nog net aan. En die is op Pinksterman, die teren met de fiets Olversterrentocht, teren met de Boerspartij in Frenzer, het keertsen dus. Maar Hilde van de organisatie, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het bij hem? Het gaat hartstikke goed. Alle motoren zijn vertrokken, dus we hebben het nu even rustig. Maar het loopt als een trein. Ja, en een fantastisch waar. Ik bedoel, de fiets is het mooi, maar dit is voor motorrijders denk ik fantastisch waar of net? Ja, het is heerlijk. Weinig wind, lekker zonnetje. Dus tijdens het rijden even een terrasje pakken, even genieten van alles wat langs rijdt en dan weer een stukje verder. Het is prachtig. Ja, die fietsen zitten maar echt inspannen, maar dit klinkt meer als een soort toeristenuitje. Nou, het is wel genieten. Het is niet zo hard werken als de fietsers inderdaad. Nee, dat loop ik net. En hij heeft nog, de fietsers hebben een soort probleem, of een soort, maar die hebben wel wat problemen gehad met de route, omdat er her en der onder de dik werken wordt, maar de routes omlijnen worden. Hoe is dat bij hem? Of kan je hem gewoon de gebruikelijke route volgen? Nou, wij maken ieder jaar sowieso al een andere route, in tegenstelling tot de fietsers. Die fietsen altijd dezelfde route. Dus wij hebben daar eigenlijk geen problemen van ondervonden. Omdat we toch altijd de route altijd al een klein stukje veranderen en omleggen om het ieder jaar wel weer leuk te houden. Dus wij hebben daar weinig problemen van gehad.
Ja, en wanneer verwacht je in de eerste motorrijders weer binnen? Zitten er van die nou mag ik het zeggen, strebers tussen die graag als eerste binnenkomen wel of net? Of valt er bij de motors wel wat aan? Nee, nou, die heb je ook wel. Ik denk dat om 1:15 gaat de laatste stempelpost open. En dan zijn ze met een half uurtje denk ik hier. Dus 1:15 verwacht ik dan de eerste. Oké. Ik wens je zo'n succes. Hou dus op een hichten. Hou ook koor op een hichten. Hartstikke bedankt. En een noffelijke dag. U ook. Mooi zo. Marilde van de organisatie van de Motoralversterentocht, die is dus helemaal van start. Alle motors binnen vertrokken. Hebben we er fantastisch waar bij. Kijk, dus de fietsers natuurlijk. En het is wat minder goed inspanning. Dus die kunnen dus toch nog even een terrasje pakken en dat soort van dingen. Dus eigenlijk gewoon toerist in eigen provincie. Zo mij het een beetje beschermd. Maar wel een mooi evenement. De Motoralversterentocht. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op Dij. Dit is Calvin Harris. Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 I did it my way, lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 One thing in my way, you are the one thing in my way. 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 Calvin Harris en My Way. Pinkstermandy. De hele dag live op radio, televisie en internet. De Fietsalversterentocht.
Precies, zo is het. En je kan ik berichten sturen. Het is een live blog op internet. Er is dijtelevisie. Je kan de berichten sturen via de omroep-app. Die komt ik weer op dijtelevisie. Onderin staan scrollbalken, zeg ik maar even, in het beeld. Dus verslaghouder Aukje de Hoop is in Dokkum. En dan weer nog wel even een puntje. Want er binnen, weet ik nou exact, 14.679 deelnemers. En hier werd het taartpunt. En dan weer toch wel een beetje een klacht door, Aukje. Dat klopt, Jacob. Bij hen krijgt een jongen uit Amsterdam en die zei van jeetje, hier maar 1 wetterpunt. Nou, ik denk, dat zal ik eens even vallezen onder het rayon haat hier. En dat is Boorte Boonstra. Schoorstra, sorry. Oh ja, dat ik dat nou, ja, dat spiet niet. Maar hey, doe heeft maar 1 wetterpunt. Ja. Hoe zit dit? Miscommunicatie. Stie net op papier dat er in dag om je wijzen moest. Wie is dat nou? Ja, sorry. Dat is, en ze konden net niet meer weer waarom, want Bol zit hem op slot en daar leidt het. Dus ja, ze konden net meer niet brengen. Oh, het spul is er wel, het aardig is er wel, maar het leidt naar een Bol zit. Het stie net op papier dat dag om je in ham moest. Ik denk volgend jaar maar haatletters in het draaiboek. Ja, dat gaat waar, de compensatie volgend jaar. En hoe rent het verder, Boorte? Ja, goed. Dat is een mooi zwaard. Ja, absoluut. Ja, zeer tevreden. Ja, dat mooi waar. Mooie terugstroming, Grutplein en Nijplein, een locatie. En, ja, we staan voor het eerst ergens oors, hè? Ja, dit is parkeerterrein De Helling, dat is parkeerterrein West in de Dokkumse begrippen. En de markt is onder constructie vanwege de nieuwe ijsfontein die we krijgen en de nieuwe betegelingen, nieuwe bjemmen. Dus daar komen we net te plak. Dus wij moesten naar een locatie zoeken en we zijn nu op een helling bij daar. Mooi groot rond parkeerterrein. Je kan mooi uitwaaien, je stempel met 8 man en daarna je een hapje en drankje en dan kiezen we het erop. Nou begreep ik dat ze hier krijgt het verderop, dan willen wij graag de oude route oppakken of zo. Ja, er zijn een paar, vooral in de betierde groep, dat zijn van die enkelingen, van die snelle jongens. Ja, die zijn zo gefocust op een oude route en ja, die rijden wel eens even verkeerd. En dat hebben we even opgelost bij een perpion op het dik en een hekje. Maar daaraan tegen, we gaan overal al bordjes tegen en die kiezen wel lezen, maar die schuizen gewoon net. Het gaat gewoon hunt te hut. Die ben gewoon dom in de hollen, die wil gewoon voort. Ja, blik op oneindig en gas. Ja, maar we zitten nu midden tussen de tourfietsers en dit is gewoon geweldig. En dit is gewoon aan een gutte linter dag omheen en dan gaat het net meer mis. Want ja, we blijven wel kuddedieren, hè mensen. Dus als iemand links gaat, gaat het recht en links. Ja, dat wist u zelf, want hij is vroeger ik wel mooi fiets. Ja, ik heb hem 6 gefietst. Ja. En nu naar Rayon Hoofd, dat zie je hier nou. Dus hartstikke mooi werk, geweldig. Ja, waarom is dat Rayon haat wezen leuk? Ja, je bent al die blije mensen, hè. Het is altijd, bijna altijd mooi waar. Er komen een paar mensen voorbij, ja, die willen stommer aan een stempel gaan. En het publiek is vooral maar dit waar. Het publiek is leuk, de band is leuk en je kan mooi op springkussen hier. En de fietsers, ja, die willen stommer aan stempels, ja, en ze zijn al je blije. Dus dat is hartstikke mooi. Nu zie ik dat je de hele dag wel wat omrin. En dan heeft een grote smile op je gezicht. En 2 enorme fotostellen heeft altijd bij, die nou even net. Maar dan bist zo'n dag zelf ik helemaal... Als je we beginnen maar als 4 uur aan mijn boel kleertermeidje. En tot noorden zo. En dan hebben we even een briefing met de vrijwilligers. En 8 uur dan maken ze een stempel hier. Nou, en dan is van u eigenlijk het deel is gebeurd. Hè. Dan is het voor problemen en zo wat kunnen ze bij u een stempelkaart verlenen of een paspoort voeren of dat soort dingen. Dat komt dan bij u. Dan maken we even reren. En ja, mijn andere hobby is fotografie en voor de lokale omroep hier RTV NOF. En dan zijn we vanmiddag die foto's even online. Een stukje tekst erbij. Ja, zo promoten we Dokkum en uw omgeving ook weer even natuurlijk. Hè. Hey, en volgend jaar, hoe komt het dan? Denk je dat je hem weer omgeeft naar het centrum? Of bevalt dit zo goed dat je hem denkt van nou, we blowen hier? Ik geef dus een hele positieve loon van de fietsers. Dat dit hartstikke mooi is en ook van de mensen die hier omheen binnen. En ja, wij moeten even evalueren. Laten we het gewoon eerst op houden. De markt moet eerst klaar wezen, die is nog niet klaar. We moeten even zien hoe de situatie dan is. Hoe zou de stroming daar dan wezen. En ja, wij willen ten alle tijde wel blowen tot de binnenstad gaan. Nou, we gaan wel een route tot de binnenstad, maar wel de binnenstad. En wij moeten gewoon even evalueren. En dan komen we volgend jaar wel weer met de oude route. Of nog weer een nieuwe route. Dus ja, wij zijn altijd flexibel, daar zijn we zelf baas in. Nou, Boorte komt aan de shirt die dan weer. Ja, nou dat zou heel mooi wezen. Doe maar op en weer bij. Oké. Succes, het nog. Dank je. Verslaghouder Aukje de Hoop in Dokkum bij het Rayon Haart daar dus van de Fietsalverstedentocht. Dan gaan we naar het Keertsen in Venture, de Boomspartij. Officieel het Nederlands kampioenschap. Nee, dat neem ik helemaal net. De Boomspartij. Geert van Thun, de eerste list. Komt er wat tekening in? Ja, er komt tekening in. Ik jou hem maar eventjes de uitslagen. Dat lijkt het me wat zo makkelijk pakken we dadelijk de actuele stand van zaken op de velden wel weer op.
Weidem verliest dan toch van Sint-Jabok verzels. Maar wat gaat het mooiste voor de Sint-Jebuursters. 4-4 Sint-Jabok terug naar de tweede list. Hield ek van Grauw 4-2 achter Sint-Jelsum Kwaai en Britsen toch winnen. Maar 4 weersen gelijk is 6-4. Maar extra tank onder de uitermate attente balkeerder Nolke Bergstra. Nooit verjet, maar hij drukte zijn stempel op deze partij. Balk verliest van Oentjerk 4-2 en 6 gelijk. Oentjerk ek naar de tweede list. Dan zeg ik de volgende uitslag. Dat is Huzum Sint Exmorra. 4 weersen gelijk 6-2. Huzum wint. Warkum Sint Hartwet 4-3 Skinner 6. Warkum wint. Dan Stiens Sint Minnesgeer 2-5, 0-6, Minnesgeer wint. Jesterlittens Greens, ik ga maar even nemen. Skinner 4 weersen, 6 gelijk. Jesterlittens wint. Skettens Longerhout Sint Wommels 3-5, 2-6, Wommels wint. Pijhem Sint Tjum 4-5, 4-6, Tjum wint. Gwaaiengeert Sint Moiraljusses 3-5, 4-6, Moiraljusses wint. Jesterijn Sint Reduzum 4-0, 6-2, Jesterijn wint. En Amsterdam Sint Weesum 1-5, 4-6, Weesum wint. Dan nog één uitslag. En dat is wel een bijzondere, dat wil zeggen de uitslag net, want het is Bolsward in, jawel, Meidrecht. Die door hem oor alles hinder hier die keersvereniging. Prachtig. Een van de jongste loten aan de KNKB staan. Maar ze gaan erop, Skinner 4 weersten en Skinner 6. En dan zit toch denken, Jacob, hoe weet je dat al hier? Daar op de Tjoekelaan en al die bijveld uitslagen. Dan stik je in de portofoon en daar worden die dingen, die uitslagen melden. En er komen soms curieuze meldingen maar oor. En ik moet eerlijk zeggen, ik maak me een beetje zwargen. De laatste melding die wij kregen, de skiertsjochter had geen ballen meer. Dan mag je toch even denken van bliksem. En op hetzelfde moment zit hier een ambulance voorbij. Ik weet niet of het iemand mij te horen te maken had. Maar laten we gaan naar de bijvelden, naar Helco Broersma. Ja, die ambulance heb ik jet. Nou, het heeft niet met de bal te krijgen, maar het is wel een beetje de situatie van, ja, je keert hier op 3 velden, maar er is wel verschil in de keertsituatie. A-veld, het windje in de reg, had je in het perk staan en dan kan je makkelijker richting de treien slaan. Maar veld B en C, ja, daar zit die strakke wind toch skeef het veld en een heleboel keerters hebben moeite om dan de bal in te krijgen. Die moet een beetje leren om met de omstandigheden om te gaan, want dit windje is vrij stevig en ja, de betoefde keerters die redden dat wel, maar ik zie bijvoorbeeld vanmorgen de partij tussen Jesterlittens en Greens. Ja, dan moest de eerste klasser Johan Meijering toch er even winnen dat hij wien aardig skeeft hier, want voordat Littens iets dien hier stien al een spul voor, dankzij geef punten weg actie van Greens. Hetzelfde geldt eigenlijk een beetje van Reduzum, wat ik net een boordje hel als je een Jesterijn, dan zie je van de outsiders. En Amsterdam koert net rissen en Weesum keert met Robert Grovenstein, Johannes Boersma en even Pieter Talsma. Daar zit dus geen spanning in. Ik zie nog nooit partijen waarbij ja, misschien wel een outsider dwande is. Dat is Bitge, maar Johan van der Meulen, Stefan Koster en Tjesse Steenstra. Ze keert zich in Jereveen en bij Jereveen ja, die hier wel wat sterker wezen kunnen. Waren het niet dat men of van Zwieten naar de Vrije Formatiepartij in Friends in een stukje glas stapt is. Een bierglas wat er val leert en dat er nog een blessure op rond heeft dat er Jolik net mooi doen kan. Dus Jereveen, maar je had Pieter Dijkstra, Sieber Visser en Sjoerd Nauta. Ja, en daar zit het eerst al verbeterd met zeg al weer een size hingen. Ja, wat er ook in, nou ja, die wil hem verklooien, dat ken je ik wel in de trein en je wil douchen. Maar je mag net douchen is een eens omroep in box 4, want die douches zijn aangekeurd, want er is legionella constateerd. Box 1 en 3, daar zijn de douches nog wel van goedkeurd, dus daar kan je douchen. Nou ja, voor een heleboel patoren dat je er misschien eerst nog in, misschien 4 eerst nog in, is een koude douche, maar net in box 4, dus die moet je net broeken. Dan zorg ik nog even naar één partij hier, want het is toch de keerstakomst. Want er zijn al die jonge keerters wandelen tussen Tjemerum en Menaam. Waarbij het spul onder de telegraaf hangen van Arnold Zielstra, Nick Leijstra en Willem Heringa. En dat is... Helco Broersma weer dat bij het keertsen. Hij zit dus op de bijvelden en gaat zelfs op het Sjoekelaan. Simone Scheffer, die docht mij onder de fiets tocht. En sowieso, als er een evenement is, dan doet Simone mij. Of het nou roeien is, of het is fietsen, of het is een slachtermarathon. Simone is er eigenlijk altijd bij. Simone, goedemorgen. Jansen. Jacob. Jacob. Ja, je bent. Nee, ik zit kijken nog op de scherm. Er is een evenement en dat is er aan mij. Of het nou roeien is, of het is kuieren, of het is fietsen, dat is erbij. Maar, ja. maar hoe gaat het? Nou, wij hebben eigenlijk een redelijk ongemak krek mooi maken. Hier van mijn fietsmaat, mijn vriend zelfs. Die, ik weet net wat je met nou ik zeggen, maar want ik beeld als het goed
dood is, die is krek onderuit gingen. Echt op een vrij gudde wijze. De helm is helemaal ontslagen. En hij is redelijk gewond. Hij praat nog wel. Dat is in elk geval gunstig. Maar het weer een gigantische schrik. In krek in Bethlehem hier wij een appel kregen. Hè? Dat is altijd zo'n heerlijk moment. Ja. En hij had die appel op en hij smiet die appel voort. En zo maakt het er een slinger. We had ik in beeld trouwens. Dus ik neem gewoon dat mensen het ik wel zijn kennen. En dan kun je zien dat het toch alweer best wel gevaarlijk is. En zeker omdat we voor de wien hebben. Het is prachtig waar. En dan heb je samen 30, 34 kilometer in de uur ervoor. En als dan een appeltje voor het smiet en op een racefietsje en... dan ben je samen even uit balans en dan fietst in grote groepen. En dan kun je het samen echt misgaan. Dus ik denk dat ik hier fietsmaat kwijt ben. Ja, dat ook ik, ja. Dat is net zo leuk natuurlijk. Verder is het een fantastische tocht. Ik heb nog nooit, het is niet 24 keer. En ik heb best wel vaak mooi waar hoor. Maar dit waar heb ik nog nooit meemaken. Dus het is echt puur geniertje ontnota. Alleen dat geniertje is nou even wat voorbij. Ja, dat snap ik. Ja. Dus ik heb om op Friesland televisie te zien. Dus je een auto met een Rear Cruise op een motorkap. Maar de skeer liep het in alle gevallen dat te vallen. Ja, de skeer liep het dat te vallen. Ik herinner even naar hem daar. Willem. Ja, je leeft nog, hè? Ja. Jammer genoeg wel, hè? Ja, hij leeft jammer genoeg wel. Nou ja, het is een hazer. Die houden de humor er altijd wel in. Gelukkig wel. Maar ik zal je hem even snel zien. Shirt is gewoon opgehord. En hij heeft, nou ja, goed. Het asfalt jouwt net mooi, zeg maar. Nee. Oké, Simone. Dus dat kan ik gebeuren, Jacob. En ik denk dat mij dit waar... en deze wien, en want het jaagt. En wij zijn nog net eerst van die hele snelle fietsers. we ben ik net zadig, maar ze jagen je nog hudder voorbij. Maar alsjeblieft, mensen, pas op! Nou, toch spietig dat zijn jubileum dat zo'n ongelukje mij bedenkt. Maar ik zou zeggen, moedig voorwaarts en dank u wel, hè? Ja, domme! Joe, hoi, Simone Skeffo. Dadelijk in dit programma het regionale lijst met Jan-Dirk de Haan. Hey, Sussie. Ja, hoi. Zeg, jij rijdt toch in een leaseauto van jezelf? Klopt, privélease van Friesland Lease. Is dat ook wat voor mij? Nou, als je geen gedoe wil en een auto die... Ja, want ik heb hier een aanbieding en... Wacht even hoor, dat zou ik niet doen. Privélease kan overal, maar bij Friesland Lease weet je gewoon dat het goed zit. Kijk anders even op hun website, die zegt alles. Geen verrassingen? Dat is privélease van Friesland Lease. Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, als je een e-bike met 5 jaar garantiepakket koopt, krijg je raadt het al, 5 jaar garantie op accu, motor en display. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Privélease van Friesland Lease. Vergelijk het op frieslandlease.nl. Dit is ons seizoen. Daarom deze week 25% korting op alle tuinmeubelen en dit Pinksterweekend 25% korting op een artikel naar keuze. Voor de makers, Praxis. Lees de voorwaarden op praxis.nl. Go, go, go naar T-Mobile voor superscherpe deals op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week een SIM-only abonnement met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en DU, inclusief mobiel voordeel vanaf €17,50 per maand. Check alle voorwaarden op t-mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Natuur Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Het is 11:11.
Het regionale ijs met Jan Druk Daan. Jan Druk, goedemorgen. Goedemorgen. De omstandigheden voor de 82e editie van de Fietsalversterrentocht binnen het ideaal. Sinneschien waar en net al te volle wien. Boven dat hadden deelnemers het hierlijn van Dokkum naar de Zuidwesthoek de wien een beetje mooi. Er is dan ook een opvallend heeg aantal mensen dat net thuisbleun is. Oors ben er altijd gond die denken van laat het maar nog eens voorbij gaan. Maar al koor 14.679 deelnemers binnen de tocht begon. Grutte drokte bij de start dus, maar nevens Alversterre-voorzitter Stefan Rekker is dat geen probleem. Je hoort rekening mee maakt 15.000. Dus als iedereen rustig wil fietsen en er geen wedstrijd van maken, komt het wel goed. De deelnemers aan de Fietsalversterrentocht maar op zijn meest 24 kilometer in de uur fietsen. Om te zorgen dat de fietsers haar daaraan houden, is in Dokkum de eerste tijdscontrole. Ja, als je dat direct verdient om de deelnemers zo vol mogelijk te verspreiden. Maar dan krijg je één grote kloof en het is een toertocht. Iedereen voor zijn plezier en het is geen wedstrijd. Het tropisch zwembad Zwemfun op een Jouwer is van morgen af aan zo'n weekend lang dicht. Stichting De Stien Vlier begint dan met de volgende fase van de renovatie van het zwembad. De kleikemers en de vlier van het zwembad worden vernijd. Verder wordt het jacht en het lood in Zwemfun aanpast. Het zwembad lokaliseert aan 12.000 bezoekers. De sporthal Sportfun die bloot onder de verbouwing wel gewoon riepen. Er had van de morgen Bronwest in de wenning om de ijsbaanweg in Noordwouden. Het vuur ontstie in een cv-zettel in de bijkeuken van het huis en die brandde uit. Boorleur van omlissende wenningen die moesten tijdelijk haar wenning uit. De brandwacht die het vuur wel gauw onder controle. Het is nog onduidelijk hoe de brand ontstaan kon. Het waarbericht er is volop zinnenjoord en het is een gratis 24. Dus dit een matige wien uit het eerste. Na de 1 juni is het nog zo'n 20 graden. Morgen ik zinnen. Het is dan 23 graden en de dagen erna blijft het ik waren mooi zinnen. Oké, dankjewel. Dan gaan we dat. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Zin in een compleet verzorgde cruise? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Jongens, blijf bij je mannetje totdat de bal weer bij ons in de ploeg zit. Dextro Energy. Voor je mannetje staan, bal aannemen, vrijman zoeken, uitspelen, schieten, simpel, toch? Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Het is fijn als iemand mij groet op straat. Jij hebt het recht goed te doen. Een dakloze groeten bijvoorbeeld. Met jouw hallo laat je hem er meer bij horen. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Ben jij prijsbewust? Nu extra MB's bij de Huawei P Smart. Voor $14,50 per maand, 100 minuten of sms'jes en 1500 MB internet tijdens de Ben Prijsbewust weken. Kijk op ben.nl. Let op. Geld lenen kost geld. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Ruim 80% van alle Nederlanders kan honderden euro's besparen. Dus waar wacht je nog op? Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. De overstapservice van Gaslicht.com wordt door consumenten beoordeeld met een 9,4. Je nieuwe energiecontract binnen enkele minuten geregeld. Zonder gedoe. Gaslicht.com. Jacob Stilwagen. Pinkstermandy. Omroep Friesland. Nee, de fietsalversterrentocht met Keertsen, met de Alversterrentocht van Motors voor Solex en ach, wat net meer.
Dan hoor je hem oprichten van alle evenementen van deze Pinksterman die in Friesland. Het is nou haast 7 minuten nodig, 11 wolven. Dit is muziek van Chaka Khan en I'm Every Woman. I'm Every Woman van Chaka Khan. We bellen, dat was wat Noorderlien mijn Willem Visser, coördinator van de route Noord. En hier onder over een ongewichtige wijzigings in de route te krijgen met werkzaamheden op het fietspad bij Haarlem onder oren. Ja, en dan is de route bijvoorbeeld bij Holvert. Ja, die is toch krek even oors als dat de mensen net binnen. Verslag jou Timo Jepke, maar loopt of net? Het is niet, nee, het is helemaal geen tafel. Timo is in Holvert. Ja, dat is geen tafel, Jacob. Nee, wat een mooi gezicht is het hier. Het begint je krekt op het moment dat je in Bijhuis komt wat rustiger te worden. Maar dan komen hier duizenden skonken voorbij. Gladscheert, Hildal vol met heren of wiet van de Smarsels, wiet van de Sinnebron. Ja, het is hier een grutte gezelligheid, het is hier een grut feest. Want daarachter is de wordt ik nog muziek maken. En dit is, krijgt even het punt, dat meesten ja, een jasje uitdoggen, shirtjes uitdoggen. Toch even dat laatste stukje ballen nog even in de moelen doggen. Of krijgt even dat appeltje. Ik zal zeggen, ja, meneer, hoe gaat het bij jou? Goed. Ja. Je bent krijgt hier in Holvert onkaam. Hoe is het onderwijs? Warm. Erg warm? Nee hoor. Ja? Ja, ik zie jou had lange mouwen en de moffel zelfs nog hoorn. Ja, die doe ik zo uit. Oké, ja wel hè? Ja.
Meneer, je ziet er professioneel uit, maar waar hij daar voor de skonken? Die rijden vanzelf. Oh. Zelfrijdende sokken zijn dat. Oh, dat is goed van me hoor. Ja. Waar komt u vandaan? Mijn naam. Oh, u bent naam. Ja, we kennen het Friesman. Ja, sure eens even aan. Ja, nou, je had 68 kilometer nou in de skonken. Ja. Hoe viel erbij? Dan mag ik even een kut nemen testen, ja? Test maar even. Is wel een beetje strak. Ja, stil wat spanning. Dat kan misschien ook een beetje van de spanning komen. Ja, een beetje spanning, ja. Dus iets wat vocht en dan giet het weer. En jij krijgt van de meneer die zei, het is wel heel warm. Nee, valt nog 80. Ja? Ja. Niet vol? Hier, prima, ja. Oké. Wat viel van de route? Het is een beetje wieziger, hè? Ja. Je moest bij de Zeediekdel bij de Leaks. Wat vind je ervan? Ja, het zit nu niet, dus dat wie minder. Oh, ja. Maar prachtig. Oké. Ja, Nou, de route is schitterend. Ik zou zeggen, heel veel succes, hè? Dank je. Ik ren even verder naar mensen die hier correct op haar groen zitten. Krijgt even een bakje. Jazeker. Ja, goedemorgen. Ik kom er even bij zitten, ja. Ja, hoe is het ermee? Ja, best. Iets lekker. Mooi waar erbij. Viel de skonken? Ja. Dat gaat goed. Ja, viel het een beetje goed? Ja. Nou, fijn dat je hem hier even lekker zitten kan, nou net. Ja, dit is heerlijk. Mooi plakje, incensie, koffie erbij. Nou. Maar waar fietst u, Joort? Mami, vriend. Mooi wist. En dat is? Waar wist u? Ik ben Wisse. Oké. Ja, voor de hoeveelste keer fiets je hem? Tweede keer. Beide. Ah, kijk. Ja. Dus voor het hier weet ik maar zien beiden? Nee, toen net. Toen beide. Ik ben mijn vriend. Ja. Sure eens even aan. Ja, nou tezamen. Ja. Dat is hartstikke mooi. Je hebt 68 kilometer erop zitten. Hoe gaat het bij jou? Ja, ik best. Niks los. Ja, het is hier een lekker sfeertje, hè? Ja, zeker. Mooie muziekkorps erbij. Ja, wist je ervan? Ja, geweldig. Heel mooi. Ja, en dan moest je hem hier wel even wachten. De meesten die staan even wat stil op het dik, hè? Dat maakt het net zo wel uit, toch? Nee, het is wel wat druk hierheen. Je hebt weer remmen en weer even omzetten, maar nou ja, het is lekkerder als je hem terugfietsen kist. Ja. Maar dat kijk dus wel. Ja. Je haalt het hier. Ja. Ja, wat is het, de streeftiert? Oh. 12 uur vandaag. Oh, 12? Oh, dan ga je hem nog even. Ja. Precies. Nou, ik zou zeggen, neem nog even een lekkere slok koffie. Ja, dankjewel. Dan mag het heel nog goed komen. Oh ja, trouwens. Geheime wapen. Wat wordt dat, Joert? Geheime wapen? Ja. Koffie? Dat wordt koffie, ja. En macaroni nog. Mag ik daar nog wat bij van? Sure. Dit is een wonderpiepermuntje. Oh. Dat mag je hem helpen, Joert. Oké, nou, neem hem maar. Dan komt mijn ene hand. Alsjeblieft. Dank u wel. Draai de rek in. Hoppakee. Nou, dan mag het heel klein komen, Joert. Succes, hè? Dat lag heel meer op. Het is puur ecstasy binnen Noordenbinnen. Maar goed. We beginnen naar het Keertsnis maar eens even. Nee, de Boomspartij. En Geert Fortuyn, wat ik me nog even afvragen. Want we hier in het voor we het al over een aantal favorieten. Dat is vooral het Veerter, het Zeisbeer en Pietersbeer. En vliegen hier hartstikke knap tweede waard. En misschien ik wel winnen matten hier. Hoe doorgedeerd dat dit uit? Ja. Nou, moeizaam. Uitermate moeizaam in Belsum. André van Dellen, Patrick van Dellen en Jelmer Westra van Belsum die in de Zeisbeer even beet. Zie ik wel weer wat een arbitrale dwaling tussen misschien. Althans, dat vonden de Zeisberen met Zwol. Gelukkig houdt Pieter van der scoort hem nou in. Dat die Arno Sneu net in de finale van de Jong Nederland partij. Dat kost hem een blauwe kaart. Dat is steeds maar een soort gele kaart die direct gevolgen had. Want hij zal wel scores worden. Maar Johannes van der Veen, Kees van der Scoort en Pieter van der Scoort. Kom me nou toch staan gewoon dichterbij Belsum. Het is 3-12 voor de Belsumers. Het is 6-4 voor Zeisberen en Pietersberen. En maar een lopke ik had ze met die keert passeert terug Kees van der Schoot. Dus ze komen staan gewoon in de partij. Joh. Het is 3 eerste gelijk daar tussen Zeisberen en Belsum. Dan zit ik echt te zien naar de partij tussen Frenscher, maar Steven de Bruin, Allard Hoekstra en Patrick Scheef. Dat toch net een minpe toer, zo'n je zeggen. Sinds een tannen, maar Doerde Magila, Wietse Jan Dijkstra, de vervanger van Jan Koolmans en Sjoerd de Jong. Het is Skinne 5 eersten en 4 in het vaardiel van Sint-Tannen. Frenscher die bakt er echt niks van. In Sint-Tannen is dit uitermate degelijk en goed te keersen. En wat een prachtig moment zeggen we niet. Schrik met die partij. Het is een skinspul van Sint-Tannen. Het is size gelijk. En dan zwaait Wietse Jan Dijkstra. Wauw, zeer poort. Ik ken even net verder. Hij gaat van het veld al. Liet hem behandelen. Terug de verzwarger Pieter Tienstra. Er wordt wat tape omheen sleutelen. Er komt een brace omheen. Ze komen weer om.
De bal werd opsluit door Patrick Skeepstra. En wat doet die Jan Dijkstra? Die rost die bal er ogenblikkelijk doorheen. He's back. En weer 3 skinnen eerst. We hebben een soort break in die partij. Want nou is het skinnen 4 weersten in het voordeel van Sint-Anne. Tjen Frensje dat er dus echt niks van maken. Dan zie ik naar de Sjen naar de partij tussen Hilversum. Maar Siete en Franke Verveda. Ooit vreulewinnaars voor Stiers. Mijn Marines Grond en al het Engelemer. Keert ze zijtje in Dan Woord. Maar Sietse Wiersma. Femme Haakma. De vervanger van Teerde Weidenaar. En Jan Jelle Jongsma. En ik zag daar een spul om te eerst vastsprong hingen voor Dan Woord. Nou, dan hij hem wat mij onbelangrijk op dit veld de bijzonderheden in de standen wel bijwerken. Dan kunnen we terug naar de bijvelden, naar Helco Broersma. Ja, Bitgem skinnen 4 weersten voorzien. Ja, er vind dus een mooie opwarmronde voor de tweede list. Leout dat keerst op veld A. Hij een beetje het zicht op. Gaat wel goed. Nevens mij valt meestal maar 4 in voor. Dus Enno Kingma vreet weer waarom kom. En Hans Wasna hij geeft maar sprutsen. Hij zei ondersteunen hebben we in de pitbalsies opgooid. Ik heb wat opslagballen van hem gekregen. Nou, ik heb er al vertrouwen in. En ze keert op de eerste listje. Hij hem fijn met Hielke Beierink. Jetselut en Plantingen en Lars Pieter van Straten. Die het al ondersteunen. Ja, eigenlijk kansleers doen. Maar skinnen 4 weersten op een jong Nederland verleren. Daar hebben we wat meer van verwachten. Het beschutte dat we uiteindelijk uiteindelik binnen mijn Makkems en Itens. Dat binnen nummers 49 en 50. Dus de laatste partij van de eerste list. En we binnen dwanden met de tweede list. En ik zie even naar een hele aardige partij hier. Die is correct uiteindelijk tussen Huzum en Warkum. Waarom Huzum? Hendrik Talsma, Erik Seeren en Daniel Isiger. Hij wil 3 PC-winnaars. Zidogers in Warkum, maar Albert Rijnsma, oorspronkelijk van Skettens. Hendrik Jan van der Velde, oorspronkelijk van Makkem. En goed old Jan Hospes. Nou, benijd wat Warkum naast je oor Huzum dwansil. Het op papier kent een hele mooie partij worden. Een oren oud PC-winnaar is een meervoudige zelf. Gert-Jan van der Bos die wint het nou in Mantrum. Hij won mooi zijn parcours van Mantrum op de eerste list van Aren met 4 van Fjouwer en 6-2. Dan riep, nou, 3 stel jongeren. Alhoewel, Johan Diertens is natuurlijk de oudste dan van het stel. Die won met 4 van 2 cycling van Ayem. En dadelijk gaat ik het zetten hier op het Zeeveld. En daar strandt het meeste publiek nog in. De strijd tussen outsider Jester Littens en kanshebber Minnenskeer. Slaghouder Helco Broersma van de Bond in Venture. En je kan appen, sms'en en vooral ook een broodje via de Omroep-app. Want deze uitzending is ik te volgen bij Omroep Friesland op DijTV. En die bedochten komen dan onder in beeld mooi in de scrollbalken voorbij. Een paar pakken even nu. En het is of op vakantie of en het in het boeteland. Want ze appt René 24e keer, 25e keer samen met dochter Lisanne. Eerste keer. Succes vanuit de Algarve. Ja. Verschil met de bedoelen. Maar er zijn er meer boetelanders. Liewe appt, Reinoud, Shoots, Utoors, Dik Tros zetten. Mensen, we zien je straks bij de spaghetti. Groeten Janne en Riki. Maar er zit meer Rietenkleer. Janne Roelie appen. Succes, Douwe Seinstra. De soep stiet kleer. Wat ze dat nou wat combineert? Dat is vakgedocht en haargedocht. Ik zal mij ook ooit niet meer. Bloerbedocht en Sjoerden via de Omroep app. Dit is muziek van Jelle B. Dit is niet te geloven. Je hebt gewonnen, ik geef me over. Ik voel dat ik niks beginnen kan en dat ik dit niet winnen kan. Oh. Ik ben betoverd door je ogen en de wereld die hield even op. Ik krijg je niet meer uit mijn kop. Ik dacht ik kan wel zonder jou dat ik je weer vergeten zou, maar dat is me nog niet gelukt. Oh. Ik loop al dagen als een zombie rond en ben er met mijn hoofd niet bij de reden. De reden dat ben jij. Oh. Niet te geloven. Zelfs in mijn dromen ben jij dicht bij mij. Ondersteboven. Door alles wat je doet en wat je zei. Ik heb geen flauw benul hoe jij het doet, maar wat je doet dat doe je goed. Ik zing en fluit de hele dag. Ik heb al wat zin om op te staan, elke dag er tegenaan alleen maar door jouw lach. Oh, niet te geloven, zelfs in mijn dromen ben jij dicht bij mij. Ondersteboven, door alles wat je doet en wat je zei.
bij mij. Ondersteboven, door alles wat je doet en wat je zei. Niet te geloven. Niet te geloven wie dat is muziek van Jelle B. Waarvan de telefoon? Harry Haartenboer, Rayon Haart in Haas. Een goeiemorgen. Meestal zei hij hier nou een goeiemorgen, maar in dit geval even net. Harry Haartenboer, kun je mij verstaan? Nee, volgens mij net. Nou, waar je denk ik wel verstaan kan, is Aukje de Hoop in Dokkum. Toch, Aukje? Ja, zeker. Wij staan hier in Dokkum. En ik was even wat al uit, want we zien het nemen een tellerke te zien van wat zij op hoeveel kilometer heeft er nu op, hè? Er zit nou 82 kilometer, maar dat is van de auto van het begin. We gaan al iets van zo'n 83 ongeveer. Ja, geweldig. Gaat goed. Super. Ja, je zit maar als je op een tandem. Waarom heb je een tandem? Nou, alleen op een fiets. Een racefiets lijkt me net echt ideaal. En ja, together dan haast wat ondersteuning met elkaar, hè? En ik ga haar mij verreppen. Oh nee, hè? Nee, ik zei, ik wil nog wel één keer doen, maar dan wil ik hem op een tandem doen. Ja. Nou, toen kreeg ik zijn kaart. Ik zei, nou moet er terug in. Dus dan moesten we even nog een tandem ritselen. Dat is lukt. Dus nou fietsen we weer. En waarom moet je dan alleen nog maar hard op een tandem? Ja, dan gaat wat ondersteuning. Ik ga 2 jaar linnig proberen, maar met mijn dochter op een gewone fiets. En dat weer heftig. Toen weet ik minder waar. Dus ik zei, nou, ik wil nog één keer proberen dan op een tandem. Dus dat is nou. Ja. Ik heb hem dan net eens vragen. Waar ben je? Ik ben Tini de Ruiter. Marita Aartjes. En hoe ken je elkaar? Squashzussen. Zij is met mijn broer trouwd. En zit je te fietsen wat in je familie of zo? Of wat een... Ja, mijn man had hem heel vaak fietst. En ik fiets altijd naar mijn werk. Nou ja, dan fiets ik wel een protte. Mijn dochter fietst hem ook en die is nou al in Ljout ergens. Ja, die ben op een racefiets, dus maar vreun. Dat wordt wat sneller, hè? Ja. Maar op zo'n tandem, nou, dan zit je achterop. Ja, dat vind ik het mij net lekker. Nee, ik vind het heerlijk relaxed. Ja, geen probleem. Dan mag net om haar hindertje wel af mij sturen, wel dat ken het. Maar verder prima. Ik ga de voeten steeds wel bewogen. Ik ga net freewheel. Ik kies net freewheelje, dat ken het. Dus, het op en af stappen we eerst even moeilijk, want zij is links en ik rechts. Dus dat weer even een beetje ziekje. Maar dat gaat nou prima. Ja. En ze zei, ik heb haar mooi van het appen. Ja, zeker achterop. Laat mijn losse hand zitten en dan kan ik even appen. Naar de familie of we er gewoon komen, wat ik maar. Elfsteden app, hè, voor de dochter en de man thuis is haar. Dus ja, de hand. Ze zijn met de stoel weet houden, dus ik kan gewoon los zitten eventjes even appen. Ja. Maar dan zit de heel dat naar kont rond te zien. Ja, dat is. Als ik me nog krijg, zeg ik, heel heb me nou even voorop. Maar dan met de zadels verzet, dat is net echt handig. Zo stoot het kind achterop? Jawel. Ja, maar ik wil dingen, ja? Ja. De eerste keer ga ik niet, want de eerste keer ga ik voor op fiets. Dus doet hoe eerst maar. Maar nee, dat gaat prima. Ja. Nou, ik ben benijd nooit opstappen, maar dat dan wel goed gaat. Dus let maar eens even zien. Het is een beetje te droog, denk. Het is eigenlijk een beetje te droog om hier op te staan. Ja, je hebt één wat rond te horen? Ja, want de beest toch. Ja. Oké. Nou, dan doen we dat even goed in beeld. Ja, een soort succes nog en een heel soort willen. Ja, gewoon. Aukje de Hoop, wie dat in Dokkum. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Nou, we aan de telefoon Harry Haartenboer, Rayon Haart in Haas. Een echte oude zoon. Ja, goeiemorgen. En ik zei Rayon Haart in Haas en dat is net iets van de laatste jaren, volgens mij. Nee, dit is mijn 29e jaar dat ik het doe. Dus, en daarvoor hield ik mijn vader altijd al, die toen Rayon hoofd was. Dus ik ben er eigenlijk nooit geroeid. Succes, hè? Je hebt het meer dan 20 ideeën, toch? Of net? Ja, ongeveer 30 jaar heeft hij het deed. Dus, En zelf ook als liedse jonge meid de stempel in de zat, denk ik, of nee? Ja. Ja, dat was vaste plek, nou. Ja. Dus we hadden ook wat minder fietsers, hè? Minder? Ja, veel minder. Dus een paar duizend, en ja, het zit nou op 15, hè? Ja, dus, klopt, ja. 14.679 hebben verteld. Oh, ik heb ze niet teld. Ja, nee, wij tellen ze. Maar het is dus die 29ste keer, maar en die heet dan 30 keer, of meer dan 30 keer. Ik heb niet, dat was hier 30 toch wel vol, meidje? Ja, ik maak er 30 vol. En ik heb al een opvolger. Ik zei dan, werd dat mijn laatste jaar.
En dan met de andere maar eens door. Maar luister hier, waarom dan? Want ik kan me voorstellen, dat doe je net 29 keer als je er hier onderom vindt. Dus de mat leefde voor die fiets al versterkt toch werd, dus waarom hou je er dan toch mee op? Ja, nou, het heeft een beetje met werk te maken. Dus ik weet niet of ik volgend jaar nog in staat ben om op de tweede Pinksterdag de fietshelftsteden tot de rioolhoofd te dienen en te helpen. En om te voorkomen dat ik nee zeggen moet en dat we dan alles nog regelen moeten. Ja. Kun je beter van tevoren even zeggen, toch? Ja, is ik zo. En dan is de 30 vind ik een mooi aantal. Ja, dat is het. Een mooi roengetal. En dan geven we dan begrippen op wat je krijgt, zei ze, van je hebt iets, volle minder deelnemers. Wie is de sfeer dan, jongens? Nou, in Hallingen niet. We hadden altijd heel vroeg al publiek. En dan de echt oude zeunen met de Hallinger humor. Ja. En dat was onbetaalbaar. Ook niet na te vertellen. Dat was gewoon super gezellig. En het werd steeds drukker. Nou, toen kregen we een andere stempelplaats. De eerste stempelplaats was op de Brouwerstraat, bij Hotel Centraal. En nu zitten we bij Garage van de Pol op de Skritsen. Ja. Mensen moesten even wat wennen. Maar het loopt wel. We hebben nu sinds 3 jaar ook officiële vergunning voor muziek. En dat brengt al een stukje extra sfeer. Dat merk je aan de fietsers, maar ook het publiek. Ja, snap ik. Het trekpubliek. Ja, en de oude zeun en de humor, dat doet ook gewoon altijd hetzelfde. Ja, dat verandert niet. Dat gaat van vader op zoon, vader op dochter, moeder op dochter. Ja. Dus nee, dat moet ook zo blijven. Ja, absoluut. Houd het vooral vol. Dat is mooi die eigen niet. Ja. Hey, een heel soort succes nog, Joet. En bedankt dat je de telefoon weer is. Oké, graag. Je hebt een goede uitzending. Dank u wel. Harry Hartenboer weer dat. Hoi. Rayon Hart in huis. Een echte oude zoon dus. Dat het nou voor de 29e keer. Kom hier voor de 30e keer. En dat wordt dan Silvester. En ik zie hij er dus al meer dan 30 hier in. En hij die Harry nog volle vaker. Want die stempel al doet zijn heid nog Rayon Hart weer. Dat is wat haar zo belangrijk. Daar heb ik nog meer fietsen en nog meer keertsen. Nee, het NOS Journaal. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Huis zei leeg nest. Hormonen zeiden tweede leg. Ik zeg Seat Arona. Want deze compacte SUV geeft je de vrijheid om te doen wat je wil. En is met een business intense voordeel van ruim €2600 lekker geprijsd. De nieuwe Seat Arona. Do your thing. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. De nieuwe Seat Arona wint test na test. Wil je hem zelf uitproberen? Plan dan nu een proefrit. Of ontdek hem op seat.nl. Garantie. Het is ontzettend belangrijk. Bij Belisol begrijpen we dat maar al te goed. Daarom krijgt u bij ons niet alleen de beste kozijnen en deuren, maar ook nog eens 20 jaar garantie. Meer info op belisol.nl. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit het toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Je gaat zelf op vakantie om even lekker bij te tanken. Doe dat nou ook eens met je spaargeld. Stuur het naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Bink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op Bink.nl.
Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. In Tilburg is gisteravond een man een zorginstelling binnengedrongen en heeft daar het personeel met een mes bedreigd. Een van de werknemers wist de hulpdiensten via het brandalarm te waarschuwen. Agenten konden de man met behulp van pepperspray en een politiehond overmeesteren. Hij raakte licht gewond. Het is niet duidelijk wat zijn motief was. Personeel krijgt ondersteuning van slachtofferhulp. Ryanair heeft vorig jaar een recordwinst van bijna €1,5 miljard geboekt. Toch vreest de luchtvaartmaatschappij de komende jaren voor tegenvallende resultaten. Dit boekjaar zal de winst al lager uitvallen, zo verwacht Ryanair. Dat komt vooral doordat de kosten voor personeel en brandstof toenemen en de tarieven minder snel stijgen dan eerdere jaren. Het Frans onderzoek blijkt definitief dat Adolf Hitler in 1945 is gestorven. Sommige complotdenkers trokken dat nog in twijfel. Rusland heeft voor het eerst westerse wetenschappers onderzoek laten doen naar de stoffelijke resten van Hitler. Die resten worden bewaard in het archief van de Russische geheime dienst. Franse onderzoekers concluderen na onderzoek van gebitsresten en een stuk schedel dat ze vrijwel zeker aan Hitler toebehoorden. In het schedelfragment zit een kogelgat. Op de kunsttanden is een blauwe aanslag gevonden, die duidt op cyanide. Het was al bekend dat Hitler een capsule cyanide bij zich droeg om zelfmoord te kunnen plegen. Op de Mount Everest zijn 2 bergbeklimmers om het leven gekomen. Het gaat om een 35-jarige Japanner en een 63-jarige man uit Macedonië. De slachtoffers kwamen vandaag en gisteren om bij de beklimming. Elk jaar beklimmen zo'n 340 mensen de hoogste berg van de wereld. Jaarlijks komen tussen de 5 en 10 mensen om het leven bij de tocht. Het weer nog in het zuiden eerst nog bewolkt met lokaal een bui. Verder krijgen we een mooie zomerse dag met veel zon en vanmiddag 23 tot 26 graden. Later op de dag en vanavond in het zuiden een paar regen- of onweersbuien. Morgen ongeveer hetzelfde met later op de dag kans op onweer. Dit was het NOS Journaal. Al je apps en sms'jes binnen via 0620 499 en ik beruchten via de Omroep-app. Bierlijks zit net nummer bij, maar wat is fietsen toch een feestje? Ja, wat is een programma, meidje? Of fietsen en keertsen trouwens op Pinksterman die een feestje. Dus ik zei ze, we gingen wel lekker terug. Lig je dan aan het zwembad in Egypte? Nippend van een cocktail lees je de activiteiten uit de hotelfolder. An overnight desert trip to a Bedouin camp. Slapen in de woestijn. Leuk. Maar gelukkig weet je dankzij het reisadvies van Buitenlandse Zaken dat de Sinaï-woestijn op dit moment een risicogebied is. Voorkom vervelende verrassingen op reis. Check voor vertrek alle risico's in het reisadvies op nederlandwereldwijd.nl. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Gautem. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Gautem. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden-Friesland 2018. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. De vrouw en dochter van Job hebben een erfelijke nieraandoening. Dat beheerst het gezin. Wetenschappelijk onderzoek is de sleutel naar genezing. Daarom heeft Job ook de Nierstichting opgenomen in zijn testament. Want die zet al 50 jaar alles op alles voor een beter leven van nierpatiënten. Hoe wilt u voortleven? Vraag het gratis magazine aan via nierstichting.nl/voortleven. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Nature Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Oh, het riool is verstopt. Riool verstopt? Geen stress. Bel RRS. Rioolreinigingsservice RRS. Voor elk rioolprobleem. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame.
Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Rioolprobleem? Geen stress. Bel RRS. RRS.nl. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekactie. Bijvoorbeeld Hollandse komkommer. 2 stuks voor €1. Of Hollandse prei. 3 stuks voor €1. Wie wil dat nou niet? Dat meen je niet. Zo goedkoop. En verse pizza. Diverse soorten. 2,99. Dat wil toch iedereen? Lekker. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Over voordeel gesproken. Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot kampioen in goedkoopste huismerken. Pinkstermandy. Jacob Stilwagen. Pinkstermandy Friesland budget voor zelfs Alversterrentocht op fiets en op motor. Maar we zullen eigenlijk nog hebben over een Alversterrentocht die zwommen zullen. Hoe dat zit, dat eerder we dadelijk. Even zelf even bij het Keertsen in Frencher. Daar hebben ze toch dat Noordel favoriet met Dreeghaan had. Of zelfs nog Dreeg had. Sint-Jaap, ik ben moeite tocht. In Weidem, zij is weer een Pietersberen, maar dat het echt Dreeg had. In Belsum. En Frencher, dat niet gek, 4 keer eerst na te stieren. In Sint-Anna. Aast, hoe dat al je verder is. Baby, lay on back and relax. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go nowhere fast. Let's enjoy right here where we at. Who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you right here next to me, everything's gonna be alright. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. I don't mean to be so uptight, but my heart's been hurt a couple times by a couple guys that didn't treat me right. I ain't gonna lie, cause I'm tired of the fake love. Show me what you're made of, boy, make me believe. Whoa, hold up, girl, don't you know you're beautiful? And it's easy to see. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. So come on, ride with me, see where this thing goes. So come on, ride with me, baby, if it's meant to be. Maybe we do, maybe we don't, maybe we will, maybe we won't. But if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Sing it, baby. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Let's go. So won't you ride with me, see where this thing goes. if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, If it's meant to be, it'll be, it'll be. baby, if it's meant to be, If it's meant to be, it'll be, it'll be. baby, if it's meant to be. Baby Rexha en Meant to Be.
We zeggen bij de fiets Alversterrentocht 14.679 deelnemers. Aukje de Hoop is in Dokkum. Nou, ik neem wel een Aukje de Smij telt, Hest. Dus hoeveel binnen er inmiddels voorbij komen? Oh, Jacob, wat een rotvraag. Dat weet ik toch helemaal net. Ik heb geen flauw idee hoeveel mensen er al trokken komen binnen. Ik weet wel dat er intussen wel mensen binnen dat de fiets net helemaal meer klaar van is. Dat er wat mis is maar de fiets. Joost hier ik even. Wat is er mis? Lekker baan van de zon. Oh, de zon. Ja. En dat kun je zelf net plakken? Nee. Hou we de apparatuur net voor. Nee, wie is dat? Nee, dat kun je hier beter doen. Nou, beter denk ik. Ja. Ja. Hoe oud bist u? Sexy. Hoe mooi krijgt mooi van dus. Ja. Ja. En jou hem dat daar onzet? Ja, ja. Hoe dat zo? Nou, ik wil graag fietsen en hier wil ik gewoon een keer fietsen. Dus ik heb allemaal vaker fietst. Dus dit werd mijn tweede keer. Dus, En dat is toch iets bijzonder dat je mooi zon ja, fietsen? nee, ik ga een keer met de dochter dienen en om met de zon. Dus, ja, weer boven bijzonder. Ja. Maar de fietsenmaker heeft meer te doen. Ja, die moet net natuurlijk. Dan zijn we hier. Goeiedag. Waar ben je? Zwit op het gebied. Ik ben Johan de Jong. Dit is elk jaar weer een leuk iets om even te doen. Ik doe het al vanaf 1996 denk ik ongeveer al. Ja, we hebben heel vaak dit leren. Maar het is ook speekbreuk. Lekker band valt mij mooi op zich. Het is warm, joh. Het is heel warm, hè? Warm, ja. Het begint nou echt te baan. Je moet echt schroeien inderdaad, ja. Ja. Dus dit is een speek, of net? Ja, de man had hier in een trapper in de spekerhand. Dat je zingen draaien. Al hier kromme speker erin. Je ziet een pedaal in. Van een orenfietser, ja dat kan niet gebeuren. Maar dat kan je net zien. Dus dan is het speek. Echt speek. Ik zat even allemaal. En lekker band. En hij nog rare dingetjes hoor? Of? Dat we rare dingen rond hebben? Ja, van alles. Nee, ik heb net echt rare dingen, bijzondere dingen ontverdienen. Hebben we wel eens hond, dat chippen ze jou net naar binnen. Wat het beste is. Nou, dat is nadig gedaan, je mag maar even terug. Wij zullen even in de bus, want daar zit ik in. Je voor hier moest draaien, maar dat kent ook weer wel weer, want dat kent ze echt net. Het waren maar alle 14 minuten. Wie zit er in de bus? Die keek nooit de bus in, dat is Sanjay. We zullen eens even zien in de bus. Hallo, maar wij in de busje in? Ja. Hallo, goeiedag, Aukje de Hoop. Sanjay Skaaf. Verstaan je heel Fries? Ja, je hebt best genoeg. Ja? Praat ik wel. Ja? Kom je uit de Friesland? Van oorsprong net. Daarom, dat dacht ik. Waar kom je bij? Ik kom oorspronkelijk van India. In het midden van het land, Amravati. En ik ben, door de krijgtrui hier weer, ben ik geadopteerd. Dus ik heb gewoon ouders die, de ene is een Bilkert en de andere is gewoon een Fries. Dus, ja, wel Friestalig opvoed. Mijn hart zou op school, want die was directeur destijds van waarom zo'n die bij net alle talen leren kennen. Nou? Want die pikt het snelst op. Dus dat waren dat ik al heel gauw Fries kon. Ja. En sommigen zeggen wat nu gewoon. Nou, van dat doe je net. Nou ja, goed, dat is ook keuze, maar die wordt daar is wel goed. Ja. Ik van in de winkel te staan. Nou, dan kun je mooi alles kwijt in je eigen memetaal. Ja, is Fries je memetaal intussen? Ja, zeker. Ja. Ja, wat ik pik, stel ik ben, ik praat even Nederlands, dan merk je om mezelf wel eens over. Dat is Friesisme. Maar dat jij ik zelf wel, dat ik die zin maken, hè. Dus vandaar. En de taal die je onder je treden sprutsen, hè? Waarschijnlijk Marathi. Nou, Hindi is ook een officiële taal, Marathi ook wel, maar dat is meer krijg als de Fries. Nou, dat is een tweede taal in Nederland. Nou, Marathi is de zoveelste taal in India. Maar Hindi is de voertaal toen destijds. Maar Marathi is dan krijg als Fries een deel. En je het in de bus om al die banden te plakken. Dat is jouw taak, je banden plakken? Ja, net specifiek. Nee, ik ben al heel soort spreken, gewoon een heel soort versnellingen aangesteld. Oh, je hebt de boy wel alle klussen. Ja, het maakt me niks uit hoe. Ja, het wordt je warm in de bus. Wij gaan weer verder. Best gedaan. Nou, werk ze nog even. Ja, ontzien. Hoi. Ja, hoi. Schroef even voorzichtig. Ja, dat is toch een mooie toevoeging even online. Aukje de Hoop in Dokkum, dus bij de fiets Alversterren. Dat had ik in het keertsen. Ik ben toch wel heel benijd, Geert. Een van die favorieten, Vlienie het Warre, Sijsbeer en Pietersbeeren. Ze hier het toch wel verrekt. Het Dreegtje in Belsum. Komen ze daar een beetje terug in, hè?
Ja, ze binden terug in, want ze winnen de partij van Belsum met 4-4 is zoals gelijk. Maar wat een mazzel hebben ze gewoon, want een enorme flater van Belsum in het tussenspel. Die hier de zaak op 4 weer gelijk brengen kunnen. En die werd genadeloos afgestraft door Pieter van der Scoort. En die steed dat het 4 weer gelijk werd het dan 4-4 is 6-4. En dan werd het mij boppenslagen de uitmaker door de heren van der Schoot. Die dus op de goede momenten dan wel weer tap pakken. Maar ja, dat hier hem echt wezen had. En dan hier ik het nog Shem had. En of de 2 dwarpen die als weer verder komen zoeken. Maar goed, Belsum is er. Zij verliezen dus met 4-4 van Sijsbjerm en Pietersbjerm. We hebben de eerste list totaal roen. Want Frenscher Sint-Anne is echt die. Sint-Anne wint dat met 4-4 in 6-2. Ik vind het een wanprestatie van de mannen van Jan Bokstra, Allard Hoekstra, Patrick Scheepstra en Steven de Bruin. Die kennen volle beter als ze hier snel litten hebben. Sint-Anne wint dat uiteindelijk heel makkelijk. En Nies Krek is dan die laatste partij op de eerste list uitkeert. Die hier op het Tjoekelaan, Hilversum. Maar een Engelemer en 2 Stienzers in de gelederen zijn nut in nocht van dan wordt. Het werd 4-2 kindershuis voor Hilversum. En dat betekent dat we een tweede list krijgen. Die de volgende partijen te zien houdt. Sint-Jabek, Sint-Grauw. Is hier ondertussen al dwande. Grauw staat voor. Ze zijn nog altijd stroef opereren Sint-Jabek. Maar hij speelt eerst in 6-2. Ontjerk wordt de tegenstander van Sijsbjerm en Pietersbjerm. Sint-Anne komt dadelijk uit Sint-Hilversum. Huzem met Sint-Warkum. Minnesgeert Sint-Jester-Littens. Wommels Sint-Tjom. Moraliussers Sint-Jesterijn. Weensum Sint-Ier. Mantgem Sint-Bolswert. Droriep Sint-Ljout. Snits Sint-Tjemerum. En Bitgem Sint-Haas. 49, Makkem had een steertnummer. Staat dus als eerste op de treddelist. Komt hij dadelijk uit hier op het Tjoekelaan. Zijn de winnaar van de partij tussen Sint-Jabek en Grauw. Heb ik al die partijen neemt op de tweede list. Helco sjucht al een aantal partijen op die tweede list. Ja, en die sjucht met name even naar Minneskeers en Jesterlittens. Net alleen omdat ik uit Jesterlittens kom, maar omdat Jesterlittens rot die als een outsider betiteld is in Minneskeer. Maar voorten dadelijk weer het zoals gelijk het eerste bootje gaat naar Minneskeer. En dat 2 keer zoals jou komen ze misschien het rijden voor. Omdat de man die daar ondersteunt, de Jong Nederland partij, Maarten Bergsma, echt wel weet dat hij eigenlijk een beetje voorin wezen maakt bij Piers. Maar Littens het ondertussen ietsje weer waarom die. En ze hebben nou een eerste aan de Telegraaf en een Skinner 2. Maar staan nog wel heel tijd achter met 3-1. Wommels wat op de eerste list wat mooi samen op gang kwamen. Dat het nog Sint-Jum volle beter. Ze staan voor met 4 om 1. Ljout is ik krijg uit aanzetten op de tweede list op dit veld C. Sint-Riep hebben op zoals gelijk het eerste bordje pakt. Dan draai ik me weer even om naar het Orenveld. West het Weensum te keertsen. Sint-Ier skin het rijden voor het betoeren van Weensum. En dan de leuke strijd kan ik echt wel zeggen tussen Huzem en Warkum. Ik was voor Baal. Daniel Iser het zijn moeilijk simuleerd. Maar Erik Seerden het wel eens een moeilijk en Jan Hospes ik vanzelf. Want bij het eerste en Saai weer een prachtige boppenslag daar echt van Jan Hospes. Daar terug kwam Warkum voor. Maar het spul. Ze kwamen zelfs voor. Maar skin het rijden eerst. Maar ondertussen denkt Huzem. Draai al wat PC-winnaars. Ja, dat is skin het rijden eerst achter. Als ik wat de gek vanzelf. Die ben weer omkom. En draai om het waar. Het is Pinkstermandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalverzerentocht en de boemspartij in Frenscher. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Oh, what do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore.
for this? I miss my mom and dad for this? No. When I see stars, when I see stars, that's all they are. When I hear songs, they sound like a swan, so come on. Well, daddy's on 5 minutes in and I'm bored again. 10 years of this, I'm not sure if anybody understands. This one is not for the folks at home. Sorry to leave, but I had to go. Who the wants to die alone? All dried up in the desert sun. My heart is breaking for my sister and the calm that she called love. And then I look into my nephew's eyes. Man, you wouldn't believe the most amazing things they can come from some terrible life. The other night, you wouldn't believe the dream I just had about you and me. I called you up and we both agreed. It's for the best you didn't listen. It's for the best we gave all this feeling. So for the best you didn't listen. It's for the best we get all this feeling. So Fun and Some Nights. Ik pak even een paar apps en sms'jes erbij. Dit binnenkwam via de Omroep-app of via uw noemer 0620 499 Dus uw sturing zegt te volgen op DijTV. Dus denk maar de berichten onder in een balk. Oh ja, we keuren voorbij. Ik pak het even een paar uit. Succes, Peter Platje en vrienden op de motor. Goed is voor Janne Roelie. Geldo appt juf Anke. Oh, juf Anke, net juf Anke. Juf Anke en juf Nadja van de Bonifatiuschool. Sneek, zet hem op. En app Tietje, zet hem op, Gesina. Laatste, maar beste keer. Volgende keer is Kuibertocht. Ik ben een hele ophefte. Dat je het figurietje met de fiets al tocht. En voor deze schakel uit Balk, die zet hem op met 130 kilogram gestart. En met 120 kilogram aan de finish. Zodat op het gewichtsverliezen geen op zet. Dat je 10 kilo verliezen bij zo'n tocht. Want dan, ja, precies, ja, het is materiaal hier meer dan net. Dan kist ik van mij, man. En bedankt. Klasse, hebt Gerard Remmeling. Ik weet niet correct wat ik hier van teken met Gerard. En dan ben ik aan hetzelfde pien uit. Piet Veldman van de organisatie van de Solex Alversterrentocht. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Hoe gaat het bij hem? Nou, het gaat goed verder. Ik krijg wat op en houd verder, maar verder gaat het best. Ja, wat voor op het hout weer dat? Van op en dan hinder in de veert. Oh, heen? Bij Molkwar in de buurt. Dus ik ging geschrokken van de motor of zoiets. En die, ik heb verder zelf net, jongen, want ik weer er al voorbij stiek te regelen. Maar verder weet ik net gewoon wat dat auto is. Nee, maar we gaan er vooralsnog vanuit dat het hinder wel veilig uit de sleet komen is? Ja, dat ging ik wel vanuit, maar dat heb ik net ook verder uit de bachter. Daar heb verder niks meer van je het nog. Nee. En wat voor de fietsers je hield en voor de motorrieders hield en voor alle hoorden voor het publiek. Dat is natuurlijk fantastisch waar hè, om zo'n tocht te hebben. Ja, het is schitterend bij, ja. Het is kan het beter. Nee. Je kent helemaal van drieën, maar even mijn organisatie. Ja, dit is helemaal goed, ja. Ja, en er zit natuurlijk een heel soort tijding in zitten. Wat doe je op de dij zelf nog? Of is het dan gewoon een niertje en een beetje de gaten houden? Ja, ik zit bij de burgerleiders, weet je. Burgerleiders de hele dag de Solex. En we zetten de drokke dieken al dat de Solex zo vol mogelijk trollen kennen. Ja. Nou, en dat slaagt het aardig, begreep ik. Ja, dat slaagt het best, ja. Oké. Nou, ik wens je nog een heel soort succes. Ja. En bedankt. Ja, mooi, dankjewel. Piet Veldman van de organisatie van de Solex Alversterrentocht. Het is 4 minuten voor 11:12. En dit is muziek van Frederik de Zwetser. Libben naar de liefde. Somebody say about there's a more fun is some hate about the shit found leather and it like me that day. So again I think for me that only those can be. And so we go and scream it up his dog for me. But the air forgotten this field is doing that I got to think they miss. It's
zo leven naar de liefdesjen, nee dat kan ik echt niet doen. Als een hart van pijn en brek ik in, moet de twijfel altijd doen. Solo! Ik woonde van een morgen van bitterheid. Ze stonden pannen aan, dat ze stond me net bij kist. Keer het net om, dat ik mijn ziel en mijn zaligheid dealen was mijn vrouw. Viel het goed dat alles verdeeld, is zo blij dat ik dingen van verdriet. Ik wil leven naar de liefdesjen, nee dat kan ik echt niet doen. Als het hart van pijn en brek ik in, moet de twijfel altijd doen. Nee, wat ik doe, ja, mijn jonge vrouwen. Nee, wat ik viel is nog een lekker strak. Is zo leven naar de liefdesjen, nee, dat kan ik echt niet doen. Als een hart van pijn en brek ik in, doet de twijfel altijd doen. Nee, dat kan het, wollen het, dommen het. Je net vervangen heel, nee, dat kan het. Wollen het, dommen het. Je net vervangen heel. Naar de liefdesjen, nee dat kan ik echt niet doen. Als een hart van pijn en brek ik in, doet de twijfel altijd ruwen. Het is 3 minuten voor 12 en dadelijk het regionale ijs bij Jan-Dirk de Haan. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Diergaarde Blijdorp? Ja, met Joke van de Zonnebloem. Kunnen wij vanmiddag jullie tijgers lenen? Dan gaan we even langs bij Annie in Schiedam. Die heeft ze al zo lang niet gezien. Sorry? Annie wil graag naar de dierentuin. En dat wordt lastig met haar fysieke beperking. Maar als de tijgers niet naar Annie komen, gaan wij met Annie naar de tijgers. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Na mijn pensioen dacht ik, hè. En nu ga ik genieten van onze heerlijke tuin. Zo zet ik bij de eerste zonnestralen meteen de tuindeuren open. En geniet ik van een kopje koffie op het terras. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is. Stel, je flaneert over Fifth Avenue. In een etalage zie je dat jurkje dat je maar 1 keer in je leven tegenkomt. Je ziet al voor je hoe de zoom precies zo valt dat iedereen zijn adem inhoudt. Dol verliefd ga je naar binnen en dan zie je het prijskaartje en weet je weer, stijlvol en voordelig gaan niet samen. Of toch? De Fiat 500 Jong heeft een unieke prijs. Koop vanaf €13.745 of private lease vanaf €199 per maand op basis van 60 maanden en 7500 kilometer per jaar. Kijk op Fiat.nl. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Alleen vandaag nog bij Aldi. Weekend highlights. Bijvoorbeeld Bourgondisch gehaktbrood, circa 500 gram, voor €3. Wie wil dat nou niet? Oh, lekker smikkelen met opa. En Birkenstocks voor dames en heren vanaf 34,99. Dat wil toch iedereen? Buitenkansje. Altijd voordeel, voor iedereen. Aldi Weekend highlights, vandaag de laatste dag. Natuurlijk, Aldi. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Wolvenga. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Maar ze zijn nu nog ik nooit zo goed timen. Exact, Jelvertolven.
Jan Druk de Haan met regionale Nijs. Goedemorgen. En het sneu is dus er net een cent extra voor krijgt. Nee, dat is daar weer vervelend. Maar vandaag wordt onderhandeling. Twee problemen van de morgen in stempelplak Dokkum. Troch miscommunicatie is het extra wetterpunt dat hebben betocht weer net inrichten. De materialen daarvoor liggen nog in Bolzut en kan net meer op tijd naar Dokkum gebracht worden. En verder moest de route daar flink aanpast worden omdat de merk opnieuw inrichten wordt. Maar daarna rijdt ze gewoon fietsers het paardbuster omdat ze gaan naar de oude route. Dit is Rayon Haard-Boorten Schoorstra. Ja, er zijn een paar, vooral in de petite groep, hè, dat zijn van die enkelingen en van die snelle jongens. Ja, die zijn zo gefocust op een oude route. En die rijden wel eens even verkeerd. En dat hebben we even opgelost bij een perpion op dik en een hekje. Maar daaraan tegen, we gaan overal bordjes stenen en die kiezen wel lezen, maar die schuizen gewoon net. Het gaat gewoon hunt te hut. Kijk, de eerste geval van materiaalpecht zien haar aan, maar de lekke banden valt het nog daar, maar stikkende speken minder wel volop bij fietsenmaker Johan de Jong in Dokkum. Ja, een wutgrapke luidt daar voor de haan. Daar is het speek. Echt speek. Een kwartier voor zon van de morgen is in Ljouwtek de motoralversterentocht weer aanzetten. De doen net al in zo'n 3600 motors mee. Daar ben ik 80 oude brommers en Solex die de tocht rijden. Het gaat om de 83e editie. Terug werk onder diek moest de route van de fietsalversterentocht op een aantal plakken aanpast worden. Maar bij de motoralversterentocht hadden ze daar geen stress van, zei Marielle de Veenstra. Wij maken ieder jaar sowieso al een andere route, in tegenstelling tot de fietsers. Die fietsen altijd dezelfde route. Dus wij hebben er eigenlijk geen problemen van ondervonden. Er had Van der Mol en Bronwest in een wenning om de ijsbaan in Noordwouden. Het vuur ontstier een cv-zettel in de bijkeuken van het huis die brand uit. Boerlieu van omliggende wenningen die moesten tijdelijk haar huis uit. De brand wacht hier het vuur al gauw onder controle. Het is nog onduidelijk hoe die brand daar ontstaan kon. Atletiekvereniging Leonitas uit Ljout krijgt langomlet de sprintbaan dat ze zo lang op wacht zien moeten hebben. Om 2 keer daar werd de nieuwe baan uitsteld omdat het college de plan van de club net zitten zeer. Maar nu is er dan langomlet goed nieuws. Toch houdt voorzitter Kees van Anken een dubbel gevoel aan het hele onderhandelingstraject met de gemeente. Doordat de nieuwe baan zo lang op een wacht liet, zegt de club het ledenaantal waarom erin. En Van Anken baalt er wel van. Dat leidde ertoe dat een aantal mensen afhaakten en zeiden, nou, wij gaan ofwel bij de buren verder trainen of we laten het even voor wat het is. Dus we zijn toch tussen de 30 en de 40 leden kwijtgeraakt. En dat is toch op het ledental van 500 een behoorlijk aantal. En dan het waar, volop zinnenjood en een gratis 24. Dus dit een matige wind uit het eerste. Want na het eerste juni is nog zo'n 20 graden. Morgen zinnen, dan is het 23 graden. En de dagen daarna bloot het ik waren, maar zinnen. Lekker. Heel druk. Dank u wel. Meer Nijs stiert er 24 geworden. Dijs zondag een week op uw website omroepfriesland.nl. En er is ook een live blog over deze activiteiten, alle activiteiten op Pinkstermandy. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. Zin in een adembenemende rondreis? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Daar zit ze dan, je charmante buurvrouw, op je blinkende designtoilet. Toch een beetje jammer van haar poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Zeg, gebruik jij de app van je bank al? Dat is heel makkelijk en super safe. Je logt in op de bankapp met je persoonlijke code en doet je bankzaken.
Je gegevens worden versleuteld verstuurd en als jij vergeet uit te loggen, doet de app dat zelf. Dus, bankieren met een app, dat is net zo veilig als het web. Meer weten over bankieren met een app? Kijk op veiligbankieren.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Op tweede Pinksterdag zijn alle vrijbuitenwinkels gewoon open. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. Jacob Stilwagen. Pinkstermandy. Omroep Friesland. Chiquitan, chiquitan, chiquititanta. Chiquitan, chiquitan, chiquititanta. Chiquitan, chiquititanta. Chiquitan, chiquitan, chiquititanta. Que viva la vida. Hoy voy bailando por la vida, mi mente llena de alegría y sé que nada es imposible. Sin ti, sin pasión no hay salida. Vive la vida cada día, hay que vivir cada momento. Porque sin ti yo pierdo el control. Porque por tu amor estoy muriendo, sin ti no hay final. Que viva, viva la vida, vívela con alegría. Voy buscándolo pero no puedo encontrarlo. Que viva, viva la vida y vivirla cada día. Y dime que tú quieres mi amor. Chiquitán, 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 tan, chiquitán, chiquitán, tan. Chiquitán, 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 tan. Que viva la vida. Hoy voy buscando por el mundo la libertad de un vagabundo para sentir lo que es ser libre. Sin ti sé que no lo lograría. Ser feliz a cada día, vivir lo que yo siento. Porque sin ti yo pierdo el control. Porque por tu amor estoy muriendo, sin ti no hay final. Que viva, viva la vida, vívela con alegría. Voy buscándolo pero no puedo encontrarlo. Que viva, viva la vida y vivirla cada día. Y dime que tú quieres mi amor. Que viva la vida. Viva la vida. Ay, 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 ay. Que viva la vida. Porque sin ti yo pierdo el control. Porque por tu amor estoy muriendo, sin ti no hay final. Chiquitán, chiquitán, chiquititán, tan, chiquitán, chiquititán, tan. Chiquitán, chiquitán, chiquititán, tan. Que viva la vida, tan chiquitán, chiquititán, tan. Chiquitán, chiquititán, tan. Chiquitán, chiquitán, chiquititán, tan. Que viva la vida. Hoy vívela con alegría. Que es solo una vida. Ay, que viva la vida. Que viva, viva la vida. Vívela con alegría. Voy buscándolo pero no puedo encontrarlo. Que viva, viva la vida y vivirla cada día. Y dime que tú quieres mi amor. Que viva, viva la vida. Nou, dat is dus de titel. Hoef ik die net te spreken. Bel Perez. Omroep Friesland. Pinkstermandy. Pinkstermandy. Dus, fiets Alversterrentocht. En als je er al een Alversterrentocht hebben, hokker dan ik. Uiteindelijk heet dat ik altijd op Bartlehem. Timmy Epkema. Dat legendarische Bethlehem, Nou, ik kan je vertellen, op het keerpunt is behoorlijk taai waar. Maar ja, de fietsers die je daar komen, die had toch wel een beetje last van de warmte. Ga ik mij vertellen, litten. In alle geval, maar ze nou van Dokkum, richting Bedaat. En dan hier op naar Bethlehem. En je zegt het is hier een beetje drok. Het is hier een beetje file rijden, stapvoets van de fiets af. Want de meesten krijgen hier traditiegetrouw in Bethlehem alweer een lekkere appel. En dat krijgen ze alweer van al die vrijwilligers die hier opstelt zien om al die appels uit te delen. Er is één appel hier bij. Dat zullen we even naar op zich. Dus we moeten even zien wat er al die kloften meesten komen kennen. Ondertussen maar even vregen. Met je.
Oh, haast met je, hè? Haast met je. Hoe gaat ie? Ja, hartstikke best. Ja? Ja, zeker. Hebben we nog een appeltje? Jawel. Ja. Lekker even. Oh, lekker, hè? Heerlijk even. Een soort van doping, kan ik me intanken. Ja, zeker. Ja, maar ziek je voorzichtig gewoon even op ziekte gaan naar de... Oh, joh, vind ik het? Ja, kijk, er komt al een appeltje, jongen. Ja. Mensen krijgen een lekker appeltje, hè, liefst? Waar ben je nou? Ik ben Anna. Oké, ja. Nou, hoeveel appels haal je hem hier wel net? Ik zoet zelf net witte. Hey, het bent dozen vol, hè? Dozen vol. Ja. Maar we waren op zoek naar de appelkenien. Wist je wat is dit? Ja, volgens mij zit ze daar achter je. Oh ja, het is echt een smal dikje hier in Bethlehem. Even zien dat we tussen de fietsenstrok komen kunnen. Ronald, de cameraman, moet goed laveren. Ja, we kunnen correct tussen mevrouw terug. Ja, daar is ze al. De appelkenien. Goeie. Hoi. De appelkenien. Ja, klopt. Al 22 hier show ik maar een grote sjerp om en een mooie hoed. Ja, ik was van hem gewoon verrast. Ik wist van niks, dus ik kwam hier gewoon en ik dacht dit altijd met alle tieners in het dorp. En zij hier dit even van me regelen, want ik stop er nou ook mee. Oké. Het is genoeg geweest na 22 jaar, maar nou het oernemen. 22 jaar lang appels uitdelen. Ja. En maar waar had ik het genoeg? Want ik ken de naam appelkenien, maar dit is? Dit is Fenna van der Sluis. Fenna van der Sluis, waar komen ze bij? Uit Bethlehem. Uit Bethlehem? Ja. Jongen. Nou, en de appels ben het aan te slepen? Nee, het gaat hier helemaal. Het gaat het nou. Ja, laten we even die kant op zien. Het eind van de regen is ik haast net te zien. Hè? De zavolle mensen hier in Bethlehem. Klopt. Ja, maar dit is toch wel het ultieme alversterrengevoel, kan ik me voorstellen. Absoluut. Ja, dit is elke keer weer prachtig. We hadden dit hier gelukkig mooi waar. Ja. Dat is ik wel eens zo. Ja. Maar nee, dit is helemaal super. Ja. Hoe reageren die mensen? Ja, die ben altijd blij. Want een heel soort, die fietsen natuurlijk heel vaak. Die weten dat ze als ze hier komen, dat ze een appeltje krijgen. Dus die zorgen er echt naar uit. Ja. En een heel soort herkennen mij nou ik, Joert. Dat is heel leuk. Die zeggen, nou wat jammer dat ze ermee opgehoord. Nou, en bedankt. Dus nee, het is heel leuk, Joert. Ja, nou dat kan ik me voorstellen. Nou, ik had er alleen maar een heel soort respect voor. Daar sto je stiest al 22 jaar lang met de appels. En ik denk dat dit voor elke keer een oproep is, hè? In de buurt. Elke keer met de appels uitdelen. Ja, tuurlijk. Je kan me altijd komen te helpen. Ja. Maar de mat zien even wezen dit het van de jongen neemt. Ja. Maar dat komt goed, hè? Ja. Ik heb al wat onmeldingen gehad. Dus ik denk kijk, dat het, schitterend. Dat is goed, hè, appels uitdelen? Ja. Ja, je merkt dat ook. Dat best stiekem al van de appels ontsnopen. Loopt er wel wat over de fietsers? Hè? Blijft er wel wat over de fietsers? Ja hoor. Ja, oké. Nou, ja. Meneer? Je had er zelfs 2. Ja, ik snap het echt wel. 2 appels bij jou? Ik verstehe dich nicht. Ze is in Duits. Ja, 2 Apfels. 2 Apfel. Ja. Danke. Ja, veel spaß heute. Dankeschön. Oké. Wiedersehen. Nee, ik hoor geen appel. Nee, hè. Succes, hè? Hoi. Goeiemorgen, het is Pinkstermandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalversterrentocht en de boemspartij in Frencher. En dan hebben we het zelfs ook keertsen. Als het hebben over die boemspartij. De tweede list is compleet. De meeste witte hokkerpartoeren erop staan. En dan zoek ik even een keer. En dan zie je toch altijd nog even van... zit er nog een echte clash in? Ik vond het lastig. Misschien minutje eerste littens. Ja, dat mag hij teleurstellen. Hou ik ook geen dadelijks meer over vertellen, maar die had hem jongen. Maar ik jou die al verst uitslag. Minutje Jester Littens. 4 womien, skinner size. Ja, dan had Littens er absoluut niks van wakker hebben. En Helco hield al een beetje onjoh. Want de start van het partuur van Martin Bergsma en Maarten in minutje weer vlenend te nemen. En dat zien we dadelijk van jaren. Ik zit er naar Sint-Jabek Sint-Grauw. Dat is toch een aparte partij, jongens. Sint-Jabek Sint-Grauw. Grauw, dat het doch maar Martijn Olijnsma, Alian Anema, beide keertsen die het al mee ophouden binnen. En Nolke Bergstra, dat is overigens een hele attente balkeerder, maar dat zit. Sint-Jabek, maar Sil Leijstra tegen Triemstra en Pieter Hiemstra. Het wordt samen 3 om hier van Grauw, omdat Sint-Jabek, gewoon wat zit te griemen. Dan wordt het samen 4 met 3 van Sint-Jabek, omdat... Ja, Grauw, ik begin te griemen, laten we machinaal aan griemen. En dan is het 4 met 4 en een skinnersize voor Grauw, omdat... Sint-Jabek begint te griemen. Jongens, we zitten eigenlijk nog helemaal niks te zien. Ik ken het echt net alles mooi van toch een aantal gerenommeerde keertjes die er helemaal niks van bakken. En wat er dan oerbleef, dat is een schouwspel wat je amper te vergelijken is met keertsen. Maar werd wel spanning in zit. Het is 4 met 4 voor Sint-Jabek, kindersize voor Grauw. En we hebben geen idee hoe het hem al hier ontjans zal. Ontjerkt zijn Suisberen Pietersberen. Dat is een makkie voor Suisberen Pietersberen. Dat wie ik wel verzien. 3 is kinder eerst voor. Zijn tannetje Hilversum is los. Zijn tannetje
in Hilversum. Tjong, het Hilversum daar even het eerste bordje pakt. Ja, dat het Hilversum het eerste bordje pakt. Dus een tannen had ik even onder een hakken loeken. En dan geven we maar eens naar dat orenveld. Die orenvelden die stadig al misschien al een beetje oprommen worden, Helco Broersma. Field C is oprommen en Field B wordt aanstekend oprommen. Er is nog één partij aan de gang, dus we kunnen dus concentreren op het haatvoetbalveld. Werd de laatste partij naast op het tweede list verkeerd worden. Maar dan krijg je toch wel twee partoeren nog die richting uit. Want Minski dan neemt het als je eerste littens vliegende start. Dus van Minski is geen draai eerst voor. Pakt die eerste littens een bootje. Maar daarna heeft hij geen enkele kans meer hand. Nee, Minski is dit echt degelijk te keertsen. Maar een soevereine opslager, Martin Bergsma. Nou ja, Hendrik Koortsler die kende dat ik vanzelf. En de Forense Jacob Wasner, die verleert het ik nooit. En ze zocht niet perkmeest Pier Piersma op. En Erwin Silstra. Hier ik nog eens een opslagvlader. Ja, dan gaat het hut vanzelf. Dan is het 4-1 en Skinner 6. Nog vlugger ging het bij de orenfavoriet Ljouwtje en Ron Riep. Skinner 4 feesten en 6 fjouwer. Geen enkele kans van de Ron Riep. En Sakin en King, maar de opslager die tot Schotland oorkomen is. En de eerste twee afdelingswedstrijden net mooi die het kan mooi in de wedstrijd komen. Een afdeling die ik net in de wedstrijd kwam, dat wie hier zien Weensum 4-1 en 6 gelijk. Een mooie zitbal van goed oud Robert Grovenstein en Johannes Boersma, ik oud haardklasser, die zit er voorin. Ik degelijk de keersen onvult mee met Pieter Talsma. Dan een partij van Wommels en Tjum. Dat weer de eerste partij die op de tweede lijst hier Aron weer Tjum. Geen enkele kans. 4-1 en 6-2. Die meer het wel eenzijdig troef. En het ene partij hier op het B-veld, wat ik dan als joch, is die tussen Tjumerum en Snits. Nou ja, bij Snits Sibyl Loodsman hebben ze mij door die al 100 jaar maar in elk geval. Ze komen dan wel een loop verder. Maar ze staan nog maar Skinner 4 weerst en Skinner 4 jaar achter. Dat betekent dus dat Tjumerum dadelijk ik op het redde lijst komt. Maar in feite weer de aardigste partij. Die tussen Huizum en Workum. Waarbij Workum dus misschien 3 eerst voorkwam. Huizum weer waarom dat 3 met 2. Maar het trio van Daniel Isger, maar die hoort wel man die ik de PC won, Hendrik Talsma en Erik Seeren. Die hier eigenlijk ik die 3 eerste leekmaatjes maar dat baden net. Toen waren het 4 met 2 en Jozef Beliers en Workum maar de verbale Jan Hospes. Hij liet hem echt nadrukkelijk jaren. Die maai nou naar het Sjoekelaan en zij maai het aanstel opnemen op het reddenlist. Zien minstens. Helco Broersma, die dat op de bijveld nog. En als je dat hele spul naar het Sjoekelaan, daar komt het alweer bij elkaar voor de laatste omlopen van de Boerspartij in Venture. Can see the way you dance and move that body. I know it's crazy, but I feel like you could be the one that I've been chasing in my dreams. Boy, I can see you're looking at me like you want it. Well, usually I'm like whatever, but tonight the way you're moving got me where I'm at. It started when I looked in her eyes. I got close and I'm like, bailemos. Hey, la noche está para un reggaeton lento. Esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité y bailemos. Hey, so now we dancing un reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. Excuse me, baby boy, just had to dance with you now. See, there's nobody in it that comes close to you, no. Your hands are on my waist, my lips you wanna taste. Come move it, then move it, then move it, then. Our bodies on fire, we're full of desire. If you feel what I feel, throw your hands up higher. And to all the ladies all around the world, go ahead and move it, then move it, then move it, then. It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos, hey. La noche está para un reggaeton lento. Esos que no se bailan hace tiempo. Y solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos, hey. So now we dancing un reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. Do you know I like it when you take it to the floor? I know you like this reggaeton lento. This ain't stopping, baby, till I say so. Come get some more. Boy, I wish that this could last forever. Cause every second by your side is heaven. Oh, come give me that boom, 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 boom. I tell you, baby, you give me hot stuff. Love me, make me sick, you my doctor. Don't you know you're paying on fire tonight? Can we get you right here on my day? It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos, hey. La noche
que la invité y bailemos. La noche está para un reggaeton lento, de esos que no se bailan hace tiempo. It started when I looked in her eyes, I got close and I'm like, bailemos. Tonight we dancing on reggaeton lento. Just get a little closer, baby, let go. Little Mix en Reggaeton Lento. Maarten van der Weijden en Joep van der Moon om 4 voeren. Het startschot van de fietsalversterrentocht. Ik heb vanmorgen telefoon. Maarten, een goede morgen is het nog. Goedemorgen. Kun je het nog een beetje wakker houden? Ja, prima. Ja, het was zo'n feest vanochtend dat ik dat mocht doen en al die enthousiaste fietsers zag. Ja, dat houdt mij meer dan wakker. Ah, mooi zo, mooi zo. En kreeg je verder ook nog iets van de tocht mee? Of op de route? Of is het daarna je taak afgelopen? Ik ben in Bolsward heb ik het startschot gegeven. Toen mocht ik bij een aantal waves later, want het zijn natuurlijk zoveel fietsers, die 15.000. Ik mocht bij een aantal waves later mocht ik de eerste stempel doen. Dus dat vond ik natuurlijk ook helemaal geweldig. En ik straks om 2 uur is mij verteld dat ze dan doorkomen in Workum. Dus dan ga ik nog even daar langs. Oké. En het gaat niet alleen over fietsen, als we het over jou hebben. Want we kennen je natuurlijk ook als zwemmer. Van lange afstanden ook. Begrijp ik nu goed, je deze zomer de Elfstedentocht gaat zwemmen? Ik ga over 89 dagen ga ik inderdaad de Elfstedentocht zwemmen. Ja, weet je, ik ben een hele slechte fietser. Ik zag gisteren wat lopers binnenkomen, wat natuurlijk waanzinnig was. En ik ben een nog slechtere loper. Dus ja, als je dan iets met de Elfstedentocht wil doen, dan is het in mijn geval wel zwemmend. Ja, maar dat ga je niet in één dag doen natuurlijk. Dat lukt niet in 1 dag. Nee. Ik ga op 18 augustus heel vroeg in de ochtend ga ik bij de Elfstedenhal beginnen. En dan kom ik, als het goed is, kom ik 2,5 dag later op de Prinsentuin tussen 7 en 8 s'avonds weer aan. Ja, en mensen kunnen je steunen, geloof ik, hè? Nou, weet je, dus ik doe dit niet omdat ik zelf wil laten zien dat ik 3 dagen kan zwemmen. Maar ik doe dit om voor kankeronderzoek zoveel mogelijk geld bij elkaar te zwemmen. En mensen kunnen inderdaad helpen. Ze kunnen meezwemmen in elk van de 11 steden. 500 meter of 2000 meter. En ze kunnen zich inschrijven op 11stedenzwemtocht.nl. En dan hoop ik dat we met elkaar voor kankeronderzoek zoveel mogelijk geld binnenhalen. Oké, nou, ik help het je hopen. Bedankt dat je de telefoon was. En alvast heel veel succes ook met de voorbereidingen. Super, dankjewel. En geniet nog even van deze dag. Oké, hetzelfde. Dank je. Maarten van der Weijden, weer dat. We kennen hem als zwemmer, maar Joep van der Moon is om 4 uur het startschot van de fietsalversterrentocht. Ja, al betiert en hij zal verderop op de dijk nog in Warkum staan onderroute. Wat de fietsers der komen. Nou, op de route stiet ik Aukje de Hoop. Die zit in Dokkum. Ik denk, Aukje, het is haast... het rit nou zo'n tol, want haast inpakken wegwezen daar, of net? Ze hebben nog een uur, dan sluit de post hier. En ik moet zeggen, het is een aardig drukje. Ik dacht van de morgen zo mooi waar ze beren heel betiet. Maar ze hebben aardig de wind zien als ze hierheen moeten. We staan in bestempel daar Agnes. Jij is lekker weer, wie ben jij? Heerlijk. Hoi, Dylan. Dylan? Ja. Hoe laat ben je gestart? 7:30 zijn wij gestart. En ik hoorde dat er een stevige wind staat hier. Ja, klopt. Vooral wind tegen, dus is jammer. Maar goed, het gaat lekker, dus niks te klagen eigenlijk. En jullie rijden nou helemaal bij de Zeedijk langs, hè? Ja, klopt. Ja. Kende je dat stuk? Ja, ik heb vorig jaar ook gedaan. Dus ik wist wel een beetje waar ik heen moest. Dus nee, leuk, lekker. Oké, nou lekker aan de koffie even. Ja, goed idee. Of kwam je ook voor het appelgebak? Nee. Kan ook niet meer, is al uitverkocht. Oh, oké. Hey Agnes, hoe gaat ie? Goed, heel goed. Ja, is het onze oriënten of is het weer hetzelfde? Nee, het is weer hetzelfde. Het is heel gezellig, alleen we merken wel dat er een prodemeester de kaarten kwijt binnen. We gaan een prodemeester gehad die de kaarten kwijt binnen. Hoe kan dat dan? Ja, dat weet ik niet. Geen idee. En valpartijen jarven. Meestal die voeten die hebben, neus hebben. Maar voor de rest is het weer gezellig, het is mooi waar, dus wat willen we nog meer. Ik kreeg bij de HBO-vregen, daar hield het opmerkelijk rustig. Ja? Ja. Dan ga je even kijken, dan gaan die de knibbels in de neus hebben en bloed.
Ja, misschien gewoon die Dirk wel net heen, ja, dat ken ik maar samen. Maar ik denk dat we vast wel een stuk of 12 gewoon had die de kaarten kwijt winnen. En wat doe je hem dan als ze kaart kwijt binnen? Ja, wij sturen ze daarheen naar de man met de microfoon. Dus dan kun ze daar vrij, ik weet het ook net. En boven rent je ergens om, dus die schuiven net. Dus ja. Nee, een rayon haat het smoor erop omring. Daarom. Maar het is machtig, het is mooi waar, het is heerlijk. Ja, hoe lang stist u hier nou al? Hoeveel hier dus al mooi? Volgens mij 6 hier. Ik weet het net zeker, 4 of 6 hier. Maar je hebt hier een mooie vaste ploeg, hè? We gaan hier een vaste ploeg inderdaad en dat is hartstikke leuk. Super. Hier is wel een meneer. Jo, raad je de kaart net kwijt, Sukwo? Nee. Jo, hij mooi voor in Tosken. Groep 17, dan kan je het ook goed zien. Ja, hoe let hij dat? 8/7. Oké, nou succes, want die meneer wil volgens mij trof fietsen. En zeg je dat je nog even trof. Dus hij heeft nog een oerke, of een dikke oer, 1 uur sluit de postje. En dan maakt ze hier vertrekken ze eens maar. En brekken we hier de boel af. Oh, je wou er niet op. Verslagjouwer Aukje de Hoop in Dokkum. Ja, nog een uur dus daar. En dan wordt het spul echt opbrutsen. Zie je een beetje verwachten van, we redden dat wel voor 12, want het is ook mooi waar. Ze zullen wel gauw wijzen. Maar ze hebben dus al nog een uur de tijd om in Dokkum te komen. Dit zijn Wijma en Van der Werf. Du bist a leef, du bist a Chris. Du bist mijn allerbeste vriend. Ik ben zo blij met die bestaan. Bist lekker druk, bist mijn geluk. Oh yeah. Du bist een boef, du bist zo stoer. Maar du hast tegen heel iets het je lekker vaart is op een loer. Maar dat zie je jij, du is bij mij. Oh yeah. En vreeg je ik om die, wat was het van met mij, de zijste wat je mij deed. Ja, er is maar één ding bij, dat ik niks nog van krijgen, dat is wat je mij deed. Draven tot de velden, rol je van de tuinen, trouw de bosken struinen mij deed. Stampen in de bossen, sporten in het vetten, springen hoe de stekken mij deed. Maar stoel zit. Du bist mijn leven liedje, want du bist Sabine Sto, du bist mijn gek op die, du is bij mij, oh yeah. Vreeg je ik om die, wat was het van met mij, de zijste wat je me deed. Ja, er is maar één ding bij, dat ik er nog van krijgen, dat is wat je mij deed. Draven door de velden, rol je van de duinen, trouw de bosken struinen mij deed. Stampen in de bossen, sporten in het vetten, springen hoe de stekken mij deed. Maar deed, du bist al lief, du bist al Chris. Du bist mijn leven liedje, want du bist zo blij dat sto, du bist mijn gek op die, du jest bij mij, oh yeah. Vreeg je ik om die, wat was het waar met mij, de zijste wat je me deed. Ja, er is maar één ding bij, dat ik niks nog van krijgen, dat is wat je mij deed. Draven door de velden, rol je van de duinen, trouw de bossen struinen mij deed. Stampen in de bossen, sporten in het vetten, springen hoe de stekken mij deed. Oh, draven door de velden, rol je van de duinen, trouw de bossen struinen mij deed. Stampen in de bossen, sporten in het vetten, springen hoe de stekken mij deed. Mij deed. Ja, dat zie je het wat mij wel belangrijk. Het is 10 minuten voor 12. Als ik jou het stukje hoor aan Jan Dirk de Haan. Is het klaar voor Jan Dirk? Ja, ik moet nou draaien horen. Ja, heb ik zin in zelfs. Ja, dat snap ik wel. Ik heb de list voor die bijhouden voor het keertje. Kijk wat wie is het wordt? Het is het handschrift van mij. Het is een beetje, het is soms een beetje een doktershandschrift. Maar het summerium trokrast, maar er is wel een rondje omheen zetten. Ja, dat is wie je fout. Het summerium is terug en snit leidt er al. Ik rijd me er wel mooi. Komt goed dadelijk. Oké, mooi zo. Geniet je ervan, mensen. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij.
De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Nature Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Ik was zo blij met die taallessen. Jij hebt het recht goed te doen. Taalles geven aan nieuwe Nederlanders bijvoorbeeld. Zo vergroot je hun kans in de samenleving. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. De politie heeft ruim 100 arrestaties verricht bij acties tegen rondtrekkende misdadigers. Ze worden onder meer verdacht van winkeldiefstal, zakkenrollen en illegaal wapenbezit. De arrestaties werden verricht bij huiszoekingen en controles in heel Nederland. Zo werden in Den Haag 4 mensen opgepakt die gestolen babymelkpoeder zouden verkopen. In Hoofddorp werden 5 winkeldieven op heterdaad betrapt. En op station Amsterdam Centraal liepen meerdere zakkenrollers tegen de lamp. Bij politiecontroles op de A13 en A1 werden mensen opgepakt voor illegaal wapenbezit. De hoorzitting morgen in het Europees Parlement met de topman van Facebook, Mark Zuckerberg, is toch gewoon te volgen voor iedereen. Eerst zou de bijeenkomst achter gesloten deuren zijn, maar veel Europarlementariërs vonden dat niet terecht. Zij drongen aan op transparantie. En de voorzitter van het parlement heeft nu ingestemd met een livestream. Zuckerberg beantwoordt morgen in Brussel vragen over het schandaal rond Cambridge Analytica. 200 sporters en hun begeleiders hebben na de gemene bestspelen asiel aangevraagd in Australië. Het is niet bekendgemaakt uit welke landen de sporters komen. Mensenrechtenadvocaten hadden eerder al gezegd dat het gaat om atleten uit onder meer Kameroen, Oeganda, Rwanda en Sierra Leone. De sporters zullen uitgebreid moeten bewijzen dat ze in hun eigen land niet veilig zijn vanwege hun religie, ras of politieke voorkeur. De reddingsbrigade Hoek van Holland is hard op zoek naar zijn knaloranje waterscooter. Het vaartuig werd afgelopen weekend met trailer en al gestolen uit een loods. Volgens de veiligheidsregio is de scooter vooral op warme dagen heel belangrijk voor het reddingswerk. Hoek van Holland kan er nu een lenen van de reddingsbrigade in IJmuiden, maar hoopt dat de scooter snel wordt teruggevonden. Volgens een woordvoerder kan een dief ook weinig met het zeer herkenbare oranje met blauw-wit gestreepte vaartuig. Het weer dan, in het zuiden eerst nog bewolkt. Verder krijgen we een mooie zomerse dag met veel zon en 23 tot 26 graden. Later op de dag en vanavond in het zuiden een paar regen- of onweersbuien. Dit was het NOS Journaal.
14.690 fietsers ben stond van de morgen 4 uur onderwijs voor de 82e editie van de Fietsalversterrentocht. Maar sindsdien waren een aardig winstje, waardoor de hele dag verslag op radio, televisie en omroepfriesland.nl. Maar dadelijk ik hoor Nijs, dat gaat door de sprintbaan van atletiekvereniging Leonidas van Ljout. De komst van die baan is heel dit uitgesteld. Hoe komt het er nou mooi? C'est conformidable bij Citroën. Want de nieuwe Citroën C4 Cactus is met zijn unieke veersysteem nu wel heel comfortabel. En het voordeel is tijdelijk extra formidabel. Profiteer nu tot €2500 aan Citroën Advanced Comfortwaarde of Private Lease comfortvoordeel tot €40 per maand inclusief at-home delivery op geselecteerde Citroën modellen. Kijk op citroën.nl. Citroën. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen? Schat, ik ben thuis. En heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, bij aankoop van een nieuwe fiets krijg je een servicepas met een tegoed voor service en onderhoud in de werkplaats van onze winkel. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras? Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Ik ben de beste kandidaat voor deze job. Dextro Energy. Want flexibiliteit is mijn tweede natuur, ben een snelle denker en zoals u ziet heel representatief. Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Ruim 80% van alle Nederlanders kan honderden euro's besparen. Dus waar wacht je nog op? Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Stel, je loopt met krachtige pas over de Champs-Élysées. En dan valt je oog op een paar schoenen dat speciaal voor jouw voeten gemaakt lijkt. Je kan het zachte leer al voelen en de bewonderende blikken al zien. Vastbesloten ga je naar binnen en Dan zie je het prijskaartje en weet je weer, stijlvol en voordelig gaan niet samen. Of toch? De Fiat 500 Jong heeft een unieke prijs. Koop vanaf €13.745 of private lease vanaf €199 per maand op basis van 60 maanden en 7500 kilometer per jaar. Kijk op fiat.nl. De overstapservice van gaslicht.com wordt door consumenten beoordeeld met een 9,4. Je nieuwe energiecontract binnen enkele minuten geregeld. Zonder gedoe. Gaslicht.com. Het hele jaar door kamperen? Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiten. Pinkstermandy. Jan-Dirk de Haan. Welkom bij het Pinkstermandy-programma van Omroep Friesland live op radio en televisie. Maar dadelijk, hoe gaat het onderwijs met de 15.000 deelnemers aan de Fietsalversterrentocht in Dokkum weer van de mond te meer wetten te krijgen? Hoe is dat bij de borenplakking van de route? Dan ben er de 3600 motors en 80 Solexen dit onderwijs binnen, maar helmen en motorklein belib je zij een warme tocht. Maar ik nijs dadelijk hoor atletiekvereniging Leonidas van Ljout. Die vereniging wil al heel lang een sprintbaan hebben. Komt het er nou een keer goed mee? En ik zei het al, we binnen net alleen nog op de radio, maar ik de hele dag live op televisie. En was die een bericht in beeld hebben, stuur dan dat bericht maar de Omroep-app. Die app die kist vergezen op die telefoon zetten. Rechtsboven zit het icoontje, kist het berichtje sturen. En dan is juist het live in beeld verschijnen. Dus doch dat even. Maar allereerst even naar het waarschuwen met Piet Paulusma. En ik zie hier even naar de BM-miljout, Piet. En dan denk ik, het waait toch nog best. Ja, een matige wind. En in de kustgebieden betekent vrij krachtig uit het eerste mooi. En dat zelf van de middag extra blauw, maar aan de andere kant de zinnen is er wel bij. En de temperaturen die gaan nog omheen. We gaan richting de 22, 23 graden. Op plekken in het zuideerste middenprovincie kan het 24 of 24 graden worden. Nou ja, dat zijn zo wat maximumtemperaturen. Dus het zucht er warm uit. En hoe dat warme waar sprutsen, joen is het nog aardig warm. Straks meer hoe het waar, hoe de hele wordt. Goeiemiddag. Het is Pinkstermandy. De hele dag op 92.2 FM. De Fietsalversterrentocht en de Boenspartij in Fremser. Het
is nou 9 minuten nu 12 en eerst maar eens naar die fietsalversterrentocht. Het is een prachtige editie, zinneskin waar. Nou, wel een behoorlijk stevige wien, maar die had ze voor een groot deel mooi als u daar waar komt. Uw collega Simone Scheffer die fietst voor de 24ste keer mee. Kist haar ik live zien bij u in beeld. De camera voor op de fiets en de camera op haarzelfs als we contact hebben met haar. En we tochten vooral Simone dat wordt een makje deze tocht, maar zulke mooie omstandigheden. Maar krijg dan, zie je zien dat het toch misgaan kan. Ja, er van hem aan zeggen we hoe het 1 uur 10 ploegje stevig onderuit ging, maar de bek, ik zit manoeuvre vol op het asfalt en er zijn meer calamiteiten. Vertel, hoe gaat het, Madij? En doe wie het hartstikke stil. Nou, dan ga je alweer zo'n calamiteit te pakken. Daar kunnen we zo het eventjes neer doen. Dan heb ik het indruk. Dus je wel al je beeld, maar we jaren geen lood. Nee, we zeggen Simone wel. Op televisie. Nou, ik ken deze hut niet onverhoren. We jaren het eventjes net. Nou, dan geven we nou het oren ingrediënt van deze live-uitsturing. En dat is vanzelfs het keertsen. Zitten in de tweede list van de Boomspartij, maar al een flink aantal partijen de tekening in de street komt. Dus Geert, praat dus bij. Ja, nou ja, we zitten zelfs al in de treddelist, want Makkum keert ster Sint-Jabek. Makkum die op de treddelist een steend nummer hier, maar nou ontreden Sint-Jabek dat een uitermate zwakke indruk maakt het op mij. Ik weet wel, Bouke Triemstra is uit dat partuur voortvallen. Dat is toch iets, maar ja, je kan de bal gewoon in het perk slaan. Hè. Dat heeft met Bouke niks te maken. Maar nou, wie een griem zingeral, maar die griem de lieke hut mij. Dus het predicaat meer spannend als vrij. Wie van toepassing 4 wisselgelijk zoals het Sint-Jabek wint. Oentjerk pakte de sympathie van het publiek hier, maar bepaalt net de winst in Saisbier en Pietersbieren. Die wonnen dat vrij makkelijk met 4 en 6-2. Sint-Tanne keert op de tweede list nog in Hilversum. Ja, tamelijk verrassend, ja, maar ik zei ze, want het is Sint-Tanne dat maar skinnen fjouwer eerst achter zit in Hilversum. Maar de beide ververdaars die het ooit verstiens de Freulepartij wisten te winnen en Marinus Grond, net volgens mij oorspronkelijk al komstig van Engelen. En Sint-Tanne, ja, die komt er eigenlijk net aan te pas. Verder binnen er een hele protte partijen die het nog keert verder op de bijvelden. Ik zit ondertussen connected zijn naar de partij tussen Makkum en Sint-Jabek. En die is op het punt van, nou die is kreeg begonnen. Sint-Jabek pakt er het eerste bordje. Nou daar ben je wat dat betreft heel erbij wat het zoekeloon onbelangrijk. Het staat er gewoon zillet hier hinnen komen die partoeren. Want alles wat nou dadelijk uit is op de bijvelden. De winnaars daarvan die komen hier dadelijk op het zoekeloon in actie. Maar Helco kan dus bijpraten over welke parturen dat dan binnen. Ja, en er is al een verrassing te noteren, want nevens de boekmakers, om het zo maar uit te drukken, of degenen die er verstand van hebben, die denken van nou, Moira Lusses die wint dat op de tweede list net van Jester Rijn. Maar ook Boomsma, Gerben Wietsma en Jelle Jaap Stiensma, die denken het roze oor. Ze stien hield niet op achterstand in Jester Rijn met Dirk Irisja, de Bouke Dijkstra en Jan Schurer. Maar ze winnen uiteindelijk wel met 4 weerselijk en 6 fjouwer. Ja, won ons die helemaal toch van, we mooi haast in Jester Rijn, de mooie de Dwarpenstreet. Maar het is Moira Lusses, dat wint met 4 weerselijk en 6 fjouwer. Ja, dan kan je wel zeggen we hier een mooi lot, maar ze zijn er dus wel al. En ik een drege partij keerst Bolzert maar de Van Zuiden en Menno Galema. Ja, die staan 4 van mijn rijden voor in de parcours van Montgen, maar onder andere Gert-Aan van der Bos. Ze kwamen voor met 4 van mijn fjouwer en 6-2, dus nog 2 puntjes nodig om te winnen. Maar ondertussen is het wel 4 weerselijk en hing het eerste schijn 2 bolwerk voor Bolzert aan de kant, maar daar ben we dus met de eerste dwanden. Haas zwaar vorig jaar voor een grote verrassing, toch in hele finale pas te sneuvelen. Nou, ze komen nou net aan het zoeken aan want Bitgem gunnen de Hazen maar een eerste besluit dat de Bitgem als eerste in de prijzen komen, want ze nou dadelijk een steend nummer en kan richting zoeken. Dank u wel, Helco, voor het bijpraten over de tweede en derde list dat het gaat om de Boomspartij. En dan waarom dan mijn collega Simone Scheffer. De 24ste keer, Simone, zei ik al, daar stond mij door om deze tocht. We tochten, het wordt een prachtige, makkelijke editie. Sinds je erbij, wint je wat in de reg. Geen enkel probleem. Maar ik geloof dat het alweer een probleem is. Nou, dit mag gewoon net, jongens. Nou houdt de verbinding hem op. Nou, dan houd ik op met deze aankondiging. Dan ga ik gewoon eens even naar Dokkum om daar te zien altijd er nog een beetje terug rint. Dokkum is een van de plakken dat wij een vaste post bezet hebben als Omroep Friesland voor radio en televisie. Daar is dus verslagjouwer Aukje de Hoop. Maar Aukje, ik had de indruk dat bij Dokkum de meeste fietsers nou wel los gaan binnen, hè? Ja, de grote kloft heb je wel honger, hè? Maar ik vind het nog behoorlijk drukje. Het wiel zit hier wel echt een aflopende zaak is, maar op zijn best Fries. Want de appeltaart is op,
Ik was de rij bij de Wetterpost, wat ik al wat lietser. Het is hier vooral smaren, want de zinnen begint nu echt de baan. Jij bent net even lekker ingesmeerd, hè? Ja, klopt. Ja. Ik ben net lekker ingesmeerd door mijn toekomstige vrouw. Dus dat is heel fijn. Ja, dat hem kreeg de televisie mis, denk ik. Maar je waren echt in je heerlijk insmaart. Ja, wie zijn jullie? Nou, ik ben Robin. Ik kom uit Warkum. Dus ken ik ook gewoon Fries dat is Fries. Ik meen dat je Nederlands praat. Ja, mijn toekomstige vrouw net. Die spreekt Nederlands, maar die komt uit Gouten. Dus wij komen wel uit Friesland, maar we komen hier om te fietsen. Leuke tocht, mooi te meisje. Maar toekomstige vrouw, wanneer is de? Zo in september. Ja, dus dat wordt heel bijzonder. En nou gaan we eerst even samen fietsen. Doe je me soortje, hè? Ja, wij fietsen wel heel veel together, ja, dat klopt. Wat dan? Ja, wij binnen het eerste Linden hebben nog in Limburg-West en een deel van de Amstel Gold Race fietst. Dus dat is wel heel bijzonder. Dus wij fietsen, het is wel een soort passie van ons om samen te fietsen. Dus dat is heel leuk. Ja. En nou zijn je trouwen? Ja. Heeft je haafreeg? Ik heb haafreeg, zeker. Op de knibbels natuurlijk. Dus dat, ja, hoe heeft dat hier? Dat is weer heel bijzonder. Ik heb hier in Afrika wennen en werken. En in februari ben ik met haar terug geweest naar Ghana. Toen op een gegeven moment, toen viel het wel zo goed, zo'n mooi plakje. En toen dacht ik, nou ga ik op de knibbels. En toen, dat vond ze zelf ook nog wel leuk. Dus ze zei ja. Dus dat is hartstikke leuk. Daar komt ze correct om. Ja, daar komt ze correct om, ja. Hallo, ik heb correct een mooi verhaal, Jet. Hoe stoot een huwelijk vregen is. Oh, geweldig. Ja, dat was in Ghana, hè? Ja, dat was super. Heel mooi plekje. Ja, dus 7 september is het zover. En wat zei die? Ja, wil je met me trouwen, liefste? Ja, dat was heel leuk. Ja, het zei ik ja. Want hoe lang ken je elkaar? Anderhalf jaar? Hoor al hier? Het is nog net zo lang, maar het zit wel goed. Dus en waarom klikt het zo bij het fietsen? Waarom klikt het zo bij het fietsen? Ja, we zijn beide wel sportief, toch? Dus zij vinden het leuk en we vinden het ook wel leuk om te reizen en om dorpjes te verkennen. En nu wonen we in Groningen. Ken ik dat je wel eens wist? Maar nu wonen we in Groningen. En eerst hebben we heel Friesland vaak op de fiets verkend. En nu verkennen we Groningen ook op de fiets. En dat is ook gewoon hartstikke leuk. En dat vinden we gewoon fantastisch. Sportief en verkennend. Dat is wel mooi, hè? Een mooi duo. Lokweeske mooi van om huwelijk. En een hele fijne dag hier. Geweldig, dankjewel. Jo, hoi. Hoi. Is dat juist maar. Ik nog romantiek bij de fiets Albesterretocht. Nou, minder romantisch is het voor... Ik maak maar weer die aankondiging doen. Uw collega Simone Scheffer, die fietst voor de 24ste keer mee. En ik schets hield het beeld van mooi waar en het wind in de regen. En ze zou hem heel makkelijk uitfietsen. Nou, ik heb nou al je geroes op achtergrond. Dus ik wil dat we nou contact hebben, Simone. Goeiemiddag. Ja, dat klinkt wel heel vier voor het, hè? Maar hoe gaat het met jij? Ik geloof dat de derde keer is geen scheepsrecht. Misschien is er nog iets aan dwars, Simone. Want ik geloof dat de orenmicrofoon van die telefoon nog onsteert of zo. Zou dat kennen? Dus als ja, daar wordt het wel ietsje beter van. Ja, mooi. Ja, je nou klinkt hij eindelijk verstaan. Ik zei, bij mij persoonlijk is het eigenlijk wel heel prima. Want ja, het waar is fantastisch enzovoort. Onze fietsmaat, die is toch zodanig gehavend dat hij wel nog heel rustig gewoon richting Balzert fietst. En dan afstapt, want die klap op dat asfalt, dat hakte er wel even in. En hebben wij toch ik nog wel een paar oren zoen die aardig kon sharen daar op die klein. Dus het bloed was kooltje. Pas op. Want het is zo mooi waar. En je gaat in groepen nog net, maar het is krekkers dat je dan wat minder concentreerd binnen op zo. Ja, en dan heeft die wien ik in de regen op een bepaald stuit. En die wien is toch vrij krachtig worden. Dan hele stammen de 25-30, denk ik. Nou, is het bij 30 beginnen. Also, de eerste groepen ik weet niet hoe fietsen wij nou, Hein? Wij fietsen nou 28. Dus Hein Kuiken, wethouder van Haans. Die hem voor het eerst fietst. Hein, hoe gaat het? Makje, zei hij. Nou, dat is van het bestuurderspraatje. Ja. Die denken altijd dat ze alles onderkennen.
Ja, mooie praatjes. Maar goed, het blijft oppassen. Zeker met die wien in de reg. Wij hebben dan de 28 voor. Maar dan durven we er in heel steen stil. Dus er zijn mensen die hebben misschien wel de 44 ervoor. Ja. Nou, ik zou zeggen, doch het vooral voorzichtig om, want wij willen die heel graag live bij de finish ontvangen. Als het heel ken, jongen om kwartier of 6 al in het televisieprogramma. Maar ik weet net, hel je hem dat nou wel? Ja, dat heb ik wist. Want ik heb een top fietser voorop zitten. Ik hoef super niks te doen. Zo'n battler die stampt en stomt terug. Hij kan zat terug naar de Tour de France. Nou, we zeggen dat dus live in beeld. Als het maar just op televisie, als het maar de radio luistert, dan praten wij die bij. Maar als het op televisie maar just, dan just dus die prachtige beelden van de camera voorop op de fiets. En jongen om kwartier oer 6, dan staat Roelof Lausma al heel nevens traditie op de finish in Bolzert om op televisie al die mensen binnen te hellen. En we hopen vanzelfs ik Simone mag haar zo'n battelen. En was dat dien berucht in beeld hebben bij de televisie, dat ken hen, die ticket daaronderin. Dat is vaktaal voor het streepje waar al die tekst erbij komt. Dat ken, stuur dat berichtje maar de app van Omroep Friesland. We zullen er eventjes naar en dan zetten wij hem in beeld. Tijd nou voor muziek, Summertime 2018, maar ja, in de Summertime. In de summertime vielen wij zo vrij. In het vee op het veld is het wally gelijk. Als de zon schijnt, binnen wij van de partij. Elke vogel shoot, kom er maar op uit de west erbij. In de summertime is de mooie tijd. In de graaien green en de bosken zien. Van het bloemen pracht, Urabaya, Oesapli. We lezen ons strand, nou wij varen moois bootje over het wiet. In de summertime komt die vrulletje. Binnen jongen lang kreeg het alles hier erin. Bij het mannenjacht hadden wij een slurf zin. Ja, het zwet bij het vuur, oh dat ik de summertimer ben. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blieb. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. In the summertime, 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 ja dan gaan we ervoor. Is het iedere feest en het leven moet door. Elke lied op mij, ja we jongen als een koor. Dus allerheerste lied en zo vieren wij het leven bij elkaar. In de summertime vielen wij zo vrij. Ritten vrij op het veld, deze waallijke lijn. Als de zon schiet, binnen wij van de partij. Elke vogelshow, kom er maar op uit de wijs erbij. Alle remmen los, die, da doe da da da, ja we binnen blieb. Da da da, die da doe die da doe da doe da. Da doe da da da, da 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 da. De Frieske versie van dat bekende liedje van Mungo Jerry en In the Summertime. Heet nou In the Summertime. Atletiekvereniging Leonidas uit Ljout krijgt lang om de sprintbaan. Dat ze zal lang op wacht moeten hebben. Want 2 keer daar werd de nijbaan uitsteld omdat het college de plan van de club net zitten zeer. Maar nou is er dan lang om goed nijs. Over het asfalt komt een nieuwe kunststoflaag. Boven dat krijgt de baan er 2 lijnen bij. Daarmee had Leonidas in kwarten een sprintbaan maar 8 lijnen en voldocht de club om de eerste die te steld werden om wedstrijden te organiseren. Dat is het lood van asfalt. Asfalt op de baan van Leonidas. Voorzitter Kees van Anken. Dit is net zo dat je met hervollen, maar er is in die zin goed nice. Er komt wat om. Wat krijgt? Nou, wat eraan komt is dat in ieder geval dit asfalt weer bedekt gaat worden met een kunststoflaag. Maar het mooiste is dat we de
sprintbanen gaan uitbreiden met 2 lanen. We hebben 6 sprintbanen nu. 6 sprintlanen moet ik zeggen. En dat wordt dus gewoon volgens de Nederlandse standaard, de NSF-standaard en de KNU-standaard, wordt dat 8. En dat was een grote wens van ons, want daarmee kunnen we weer gewoon, ik zou bijna zeggen internationaal meedoen, maar nee, eerst maar eens nationaal. En ook met onze buren hier in Drachten, Heerenveen en Sneek, waar ze ook 8 lanen hebben. Ik begreep die onrin hier naar daar, die wie, zeker dus eufemistisch omschreeuwen, wat problematisch. Wat ging er mis? Nou, we vonden bij de gemeente in eerste instantie geen gehoor bij het vorige college om de zaak uit te breiden, de renovatie te gebruiken om ook wat extra dingen te doen. Ja, onze grote wens was natuurlijk om die 8 lanen te realiseren, maar dat lukte maar niet. Wij kwamen bij de gemeente daar niet mee binnen. Nou goed, we kregen een collegewisseling na de verkiezing. We zijn opnieuw in gesprek gegaan. En zie daar, we vonden een open oor en we hebben ook zelf daar een duidelijke stap in gedaan. Zelfs 2 stappen mag je wel zeggen in dit verband. De ene stap was dat op de plek waar de sprintbanen nu liggen, daar gaan we de uitbreiding doen. En niet zoals wij het eerst wilden aan de andere kant van de baan, want dat was te ingrijpend. De tweede was, wij hebben gezegd, wij willen ook zelf wel bijdragen. En ik denk dat dat met elkaar geholpen heeft om de besluitvorming de andere kant op te krijgen. Wat is er ondertussen met het ledenaantal gebeurd? Ja, dit was natuurlijk niet prettig voor de mensen die echt zwaar trainen. Want op zo'n asfaltbaan dan kun je net zo goed op de openbare weg gaan lopen. Kijk, voor mensen die intensief trainen is zo'n asfaltbaan veel te hard. Je hebt toch die veerkrachtige bovenlaag nodig voor intensieve trainingen. Anders loop je blessures op, kun je niet maximaal. Nou, kortom, dat leidde ertoe dat een aantal mensen afhaakten en zeiden, nou, wij gaan ofwel bij de buren verder trainen of we laten het even voor wat het is. Dus we zijn toch tussen de 30 en de 40 leden kwijtgeraakt. En dat is toch op het ledental van 500 een behoorlijk aantal. Wanneer kunnen zij hadden weer inschreeuwen, maar de zekerheid dat ze op een kunststofbaan draven kunnen? Ja, ik wou dat ik zekerheden kon geven, maar ik durf eigenlijk mijn hand er wel voor in het vuur te steken. Dat is nog geen 100% zekerheid, maar toch. Dat het vanaf het nieuwe seizoen allemaal spek en span is. Dat de zaak er dan weer helemaal mooi bij ligt. Dat de nieuwe baan is gerealiseerd. Dat die 8 sprintbanen klaar zijn. Dus kortom, ik zou denken dat na het zomerreces alles weer helemaal mooi en klaar is. Kees van Anken van Leonidas in een bijdrage van Remco de Vries. Hastielwe in alle zaalvoetbalscheidsrechters zet hem op. App Geert Zwerver, maar de omroep-app naar u staan. En Durke en Hiske Vat, maar die app Rutger Succes. De Rivelle stiert koud ont van hem in Gastelon. En Jorrit is ook in Gastelon, want hij appt zo'n alle fietsers genietje van his mooie Gastelon. Protte succes meesten. En hoe Gastelon sprutsen, daar is ik eens verslagjouwer afgeboven. Dadelijk in het programma. Vanmorgen, nee, bij Omroep Friesland op de radio. Wij stralen wij een uur langer. En daarna van Zoon 8 nieuws. Casa Enema. Maar Erik Enema. Alle werkdagen liet ik de mooiste muziek uit Friesland jaren. Van de heel vergeten pareltjes van de Friese Bries uit de jaren 80. En nagelnije opnames van Friese bands en artiesten. De Friese muziek stiert als een koers. Casa Enema. Vanmorgen tussen Zoon en 8 nieuws. Nee, wij stralen wij. Bij Omroep Friesland. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Gautum. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Gautum. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden-Friesland 2018. Wij zijn trots op Teun, Marije, Jelle, Gerard, Anouk, Koen en alle andere 2000 uitzendmedewerkers die elke dag namens Abiant aan de slag gaan. Abiant is een van de grootste uitzendorganisaties in het noorden. Ook op zoek naar een baan? Kijk op abiant.nl. Ook voor vakantiewerk. Abiant, dat komt goed. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefniettestinken.nl.
Go, go, go naar T-Mobile voor superscherpe deals op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week een SIM-only abonnement met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en DU, inclusief mobiel voordeel vanaf €17,50 per maand. Check alle voorwaarden op t-mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefniettestinken.nl. Garantie. Het is ontzettend belangrijk. Bij Belisol begrijpen we dat maar al te goed. Daarom krijgt u bij ons niet alleen de beste kozijnen en deuren, maar ook nog eens 20 jaar garantie. Meer info op belisol.nl. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dat krijgt hij alweer in West. In dit Pinkstermandy-programma zeggen we naar de belangrijkste punten uit het Nijs. Een protte evenementennijs stel ik me zo voor Jacob Stelwagen. Van de morgen om 6 uur is ik de Alversterentocht voor Solexen begonnen. Er doch eens aan 80 oude brommers en Solex aan mij. Piet Veldman doch de begeleiding van de tocht en zorgde dat de deelnemers op drokkenpunten zo volle mogelijk terugrijden kennen. En hij kon betalen aparte zaken zien. Er was altijd nog een hindering bij Molkwar in de buurt. Dus ik ging geschrokken van een motor of zoiets. En ik heb verder zelf net, jongen, ik weer er al voorbij stiek te regelen. Maar verder weet ik net gewoon wat dat auto is. De Joodse Alversterentocht houden voor fietsers, voor Solex dus, motor maar er is een persoon die de tocht door een mannenstrijd zwemmen zal. En waar oors was Olympisch kampioen en lange oors met Maarten van der Weijden zal dat dan. Ik ga op 18 augustus heel vroeg in de ochtend ga ik bij de Elfstedenhal beginnen. En dan kom ik, als het goed is, kom ik 2,5 dag later op de Prinstuin tussen 7 en 8 s'avonds weer aan. Het probleem van de morgen in Stempelpark Dokkum, toch miscommunicatie, is het extra wetterpunt dat er betocht wie in de Rienochten. De materiaal daarvoor lezen nog in Bolzert, kunnen net meer op die Nijdokkum tabracht worden. Verder moest de route flink onpast worden, omdat de merk op een nij indochten wordt. Maar daarna rijdt ze gewoon fietsers het paard buster omdat ze weer omgaan naar de oude route. Rayon Haat, Boorte Schoorstra. Ja, er zijn een paar, vooral in de betierde groep, dat zijn van die enkelingen en van die snelle jongens. Ja, die zijn zo gefocust op een oude route. En die rijden wel eens even verkeerd. En dat hebben we even opgelost met een peerpion op het dik en een hekje. Maar daaraan tegen, we gaan overal bordjes staan. En die kiezen wel lezen, maar die schuizen gewoon net. Het gaat gewoon hunt te hut. Bartlehem is zelfs al omgriep als het gaat om de Alversterentocht. Dat is met de fietstocht voor net oors. Al 22 jaar zit dezelfde vrouw der appels uit de deelnemers. En die appels binnen populair. De appels binnen het on te slepen. Nee, het gaat hier helemaal. Het gaat het nou. Ja, laten we even die kant op zien. Het eind van de regen is ik haast net te zien. De safvolle mensen hier in Bartlehem. Klopt. Ja, maar dit is toch wel het ultieme Alversterengevoel, kan ik me voorstellen. Absoluut. Ja, dit is elke keer weer prachtig. En we hadden dit hier gelukkig mooi waar. Ja. Dat is ik wel eens zoals. Ja. Maar nee, dit is helemaal super. Oké, want zo vier het Nijs. Voor nou inderdaad vooral evenementennijs. En wordt er meer van lezen van die fietsalversterentochten, har een live blog bij op omroepfriesland.nl. Daar vind ik de belangrijke punten die we de hele dag jaren litten. Joen om kwartier en later op de Joen verhaal ik in de herhaling het speciale programma dat we maken in Bolzert op de finish. En dan is er eigenlijk nog één vraag hoor. En dat is, hoe komt het nou maar waar Joert en de komende dagen? Dat eerst naarsten. Mij en oor ben wij grutskopjes grijdenvogels. Bisto boer als leenwerker?
Denk dan meid meer om de nesten. Meer rondom nesten hinnen en meer van binnen naar boeten. Zo hadden piekjes kans om harm te verskoeljen. Een nijzwarger van de Vogelwacht kan die helpen. Zoek op grutskopjesgrijdevogels.nl voor meer informatie. Onderhoud aan je auto? Autoservice van de mij. Verf het. Jos Joghurt, elke dag. Frieserieden van de mij. Zoek ik op autobedrijfvandermij.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Daubers als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Oh, kijk eens. Daar komen de oude lampen de supermarkt binnen. Wat zijn het er veel! Ik zie bij sommigen al opperste concentratie. Oké, ledlampen en spaarlampen, zijn jullie er klaar voor? En daar gaan ze! Ja, kijk ze allemaal eens in de inleverbak van WeCycle verdwijnen. Wat doen ze dat toch geweldig? Het is natuurlijk ook zo makkelijk, hè? Dus is je lamp stuk? In 2500 supermarkten staat een WeCycle inleverbak. Echt helemaal super! Ben jij prijsbewust? Nu extra MB's bij de Sony Xperia XA2. Voor €19,50 per maand, 300 minuten of sms'jes en 1500 MB internet tijdens de Ben Prijsbewust Week. Kijk op ben.nl. Let op, geld lenen kost geld. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Natuur Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Bij AZ werk ik op de computerwerkplaats. Daar ontwikkel ik mezelf en ik word daar waardeerd. Ik doe bij mij. Uw zwaaier had last van psychose aan. Als Soenter bij AZ is, zitten we helemaal in de lift. Wil jij ook je mogelijkheden benutten? Werk aan je persoonlijke herstel door deel te nemen aan een van onze vrijwilligersprojecten. Kijk op de website van Stichting Aan Zet. Jan-Dirk de Haan. Pinkstermandy. Het is nou zomerminuten hoe je alweer wat kist verwacht je op zo'n Pinksterman die verzeild zou we wietwaardig omdenken voor de fietsalversterrentocht hier bij op de radio. Dat gaat ont een oerensaai staat terug. In elk geval op radio geeft het nou nog gewoon terug. Dan schakelt de televisie los en krijgt het nijs in Joer te zien, het waarbericht van Piet Paulusma. En daarna het speciale programma wat wij maken op de finish in Bolzert met Roelof Lausma. Maar de Jong van Friesland is er ik gewoon de hele jong nog ontalvoer en ik daarin dat we verslag van hoe het gaat maar die fietsalversterrentocht van de kist intanken, dat dan de tekening echt in de street komt. En hoe die street sprutsen, dan hebben we het ook over de Boenspartij verzeld. Er is nou nog één partij gaande op de tweede omloop. Daar praten we die dadelijk weer hoe bij. En wat is dan die partij? Dat is Sint-Annets in Hilversum. Is daar helemaal hoe bij, maar dadelijk de inzende ouds weer van Geert en van Heilko. Nou tijd om over het water praten, maar Piet Paulusma. Goedemiddag Piet. Ja, goedemiddag, Jan-Dirk. We memoreren krijgen eventjes de toch wel stevige wien. Dus we kunnen wel concluderen dat we aanstaan vanuit de Zuidwesthoekenwaai voor die fietsers dat er nog wel een aardig ritje aankomt. Ja, de wien is eerst. En als nou just naar Bolzert, dan is het 21,5 graad. En hoe de wien sprutsen krijgt fjouwer, bij Vlagen is even 5. Starum 22,5 graad, bij Vlagen de krijgt 4. Het eerste waai. Ljouwert 21,5 en Snits. En dan heb ik het door de Snitse maar 20,5 graden. Ik denk, dan krijg je jou rond 5. Dan ben jij het al. Ik heb nog een paar steden hand en Grauwlippenhuis en Bakkenveen zitten om het bij de 22,5 graden heen. En dan hebben we door simmertemperaturen. Hier het simmerwaar van Joet. Het wordt Joet nou maar simmerwarmte. De temperaturen rennen op naar zo'n 24, 24 graden. Kustgebieden, Eiland 22 of 23 graden. En de min matig eerst. Na het eerst krijgt 304, maar kustgebieden en waardgebied vrij krachtig 405. Nou, de bloed van de midje is zo.
En aan de andere kant, het is een koeltje. En dan komt er wat verkoeling. Maar het is een warme dag. Joen, om zo'n uur is het nog 21 op plak 22 graden. Vannacht over 12 graden. Morgen, en dan mooi alweer simmertemperaturen 22 of 23 graden. Een matige en vrij krachtige wind uit het maand eerste mei. Dan maandje, zinnen 23 graden, misschien wel 24. Tongense, 24 graden. Vreed, 22 graden. Het is simmer. De hele dag live op radio, televisie en internet. Pinksterman. De Fiets Alversterentocht. Omroep Friesland. Sometimes I wonder if it will ever end. You get so mad at me when I go out with my friends. Sometimes you're crazy, then you wonder why. I'm such a baby, yeah, the dolphins make me cry. But there's nothing I can do. I only wanna be with you. You can call me a fool. I only wanna be with you. Yeah, I'm tangled up in blue. I only wanna be with you. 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 I Only Wanna Be With You van Hootie and the Blowfish. Omroep Friesland. Pinkstermandi. En een belangrijk ingrediënt van dit programma is zelfs de Boomspartij in Frenser. De tweede list, er is nog één partij gaande. En dat is Santana in Hilversum. En voor de rest komt er ik al wat tekening in de derde list. Heeste tijd om bij te praten. Maar Geert van Dun, Geert.
Ja, die laatste partij op de tweede list is ondertussen ook die. En ik vond het een beskamsame vertoning wat zijn tanden. De Sjenlitten had ze in Hilversum. En dan doch ik Hilversum net een kwart, want die had goed profiteerd. Maar 4 van mij en een 6 gelijk winnen van zijn tanden. Dan markeert er aan de andere kant zeker wel wat aan. Liekwols, het is een feit. Hilversum gaat terug naar de tweede list. Ontmoet er der dadelijk Sijsberen. En dan sjuggen wij naar de partouren op de tweede list. Ik zit er naar de partij tussen Makkum en Sint-Jabek. Daar is het Sint-Jabek dat er 4 wonnen 1 en 6-12 vastsprong nam had Sjen Makkum. 4 wonnen 1 en 6-12 Sjen Makkum. Ik ga hem in de ring van de mond beschreven hoe mooi ze met al die agie aan de kant van Sint-Jabek. En dan zie je op eens Sampartij verschijnen. En dan staat Makkum op eens op het deer. Maar ja, 4 te volle boeten. Lennart Adema die had het totaal net zien boetenslagen al. Dan wat hield hij alweer ondertussen nooit meer. Zit die ene die hekken dienst met mij die hekken gaan het zien. Alweer keer boeten. Ja, en dan wat hield hij Bosma opstaan. En weet je wel, dan is het Jermoer Troef. Ik vind het Jermoer Troef in zo'n parcours van Makkum niet goed. Net goed sinds Sint-Jabek. Dat zal die partij wel winnen. Want 4 meer 6 voor. Dat jou je net uit handen. En dan kun je al een liedje invullen oefeningje maken dat het om een prijzen gaat. Want er komt Sint-Jabek op de vierde list uit Sjen Bitgem dat een steen nummer had. En dan zit ik te zien naar Warkum Sjen Minneskeer op de tweede list. Hou die hier al een verhaal over de verbale onwijzigheid van mijn naam Jan Hospes. Nou, dat liet hij hier ook weer merken. Hij is met klam onwijzig in de partij Sjen Minneskeer. Dat ik een protoflatus maakt. En dat, ja, nou, Tasje wat goed Warkum. Ik alweer verrassend een spul om het eerst. En Skinnersize vastsprong naam. Minneskeer. Nou, dat hoeft dan net helemaal desastreus te wezen, maar het sluit al wat van goed die partijen mond jou. Net goed dus voor Minneskeer dat ik even wat problemen had. Ik aarzel even, want ik zie ondertussen dat Sint-Jabek de partij uitslijn had via een kweerbal van Makkum. Komt er een eindstand in de boeken en op de liste staan van 1, 4, 2, 6. Ik noteer hem direct maar even mee. Sint-Jabek dus terug naar de vierde list. Mooi keert ze Sjen Bitgem. Nou, Sijsberen Sjen Hilversum dadelijk. Warkum Sjen Minneskeer heb ik hem verteld. Wommelt Sjen Mareliussus, Weensum Sjen Mantgem, Ljouw Sjen Tjemerem. Hoe gaat het, Helco, bij die partijen die ik niet correct neemde op de bijveld? Die zitten alle drie nog in het beginstadium. We keert op field A, field B en C binnen oprommen. En dat vind ik toch een prachtig beeld. Ik zie hem om je heen. En mijn favoriete vogel, de straalip, die zit er alweer. Hij is al weer een pikken, maar die mooie oranje snavel. Er zit een roek een beetje op de achtergrond. Die pikt ik wat mooi vanzelf. Maar ze loeken hun neer om van die keertjes die op de oren veld nog het wandelen van field B en C. Die binnen al voort. En we keert naar de laatste draaipartij van de tweede list. Wommels hier er eigenlijk op rekenen dat ze in boordwarp Jesterijn keert doen. Maar de lust is toch de roze over zelf. Want die werken 4 van 3 achterstand voor zijn Jesterijn. En won uiteindelijk met 4 eerste gelijk en 6 fjouwer. Die partij daar staat het eerste gelijk. Dan Weensum. Ja, Weensum hier erop rekenen dat ze in Balzert keert doen. Balzert zie ik voor. Met 4 fjouwer en 6 2 in de parcours van Mantgem. En toen in de 3 kanonskogels van Gert-Aan het Bos die hier achterin zijn voorbij op steert te keertsen. Dat beschut de 4 wees gelijk. En ik het laatste bordje pakten ze. En Ljout is de wand, Sint-Tjemerem. En daar staat het eerste gelijk. En in de partij tussen Weensum en Mantgem komt nog direct het eerste bordje van Weensum. Omdat Evert-Pieter Tolsma de achterin zijn. En die dik verbergsopslag van Weensum succes heeft bij zijn collega aan de andere kant Gert-Aan van der Bos. Het eerste bordje dus in het beginstadium deze partijen. Nou ja, het publiek is hier wel aardig, maar machtig hing je van deze strijdpartijen. Want die ben onnota aardig leek op. En de winnaar die gaat natuurlijk aan. En ja, die horen maar hier douchen. Net bij douchefjouwer, maar die legionelle bacterie erin. Maar voor de rest hopelijk dat dit nog een mooie afsluiting wordt van deze strijdpartijen van de tweede list. En hoe gaat het dan met Bitgem? Bitgem had een steend nummer. Pinkstermandy. De hele dag live op radio, televisie en internet. De fietsalversterentocht. We kregen correct via de app van Omroep Friesland al aardige berichten binnen. En dat wie lofzangen op de mooie natuur van Gasterloon. En lid Gasterloon nou een van de posten wezen dat wij als Omroep Friesland altijd graag deelt strikken op deze tweede Pinksterdag. Om correct te wezen is dat Oude Madem en daar is dus verslagjouwer Afke boven. Afke, maar ja, op mijn koptelefoon een hele irritante hond. Wat is er aan de hand? Ja, de ene had stroomlippen en de oren had een hoen. Dus en we zitten op hem schenken. Dit is een echte waakhoen, Jan Dirk. En die kreeg het je droog, want hier komen de fietsers de hele tijd deel. Nou ja, had hij de hele dag wat blaffen bleef, dan denk ik dat er aan het eind van de dag goed heers is. Maar goed, die had het dus droog als waakhoen. We staan bij de stempelpost en ik sta hier natuurlijk jeder op de dag ekkel even. En toen zeiden ze, het is wat let. Is het wat let? Waarom? Het komt wat rustig op gang alweer. Want wat ben je wend? We zijn wend dat ze je correct van jou vertolven binnen. En het weer nou echt jou vertolven west.
Ja, dus 20 voor 12 zijdes krijgt ongeveer. Wat denkst op zo'n moment? Hé, we blijven ze! Ja, want wij willen wel los. Ja, precies. Ja, wij hebben er wel zin in, dus kom maar. Hoe laat stiers hier al? Wij komen hier een beetje half uur, komen hier binnen. Dan kunnen we rustig beginnen. En rond 8 uur hier wij weer bij. Dus de koers wel uitsliepen van de morgen? Ik kan zeker uitsliepen. Ja. Dat is wat oors dan al deze fietsers. Ja, hoe gaat het? Goed, ja. Goed? Ja. Zwaar? Ja, 40 kilometer. Dat valt bij mij nog. Dus, En hoe, wie er steeds mooi waar? Het is hier echt mooi. Ik maak wel even zeggen, Jan Dirk. De Marm is wel echt de place to be. Want het waait je lekker en het is je net smoorhit. Wit mee hoop ik dan, hè? Sorry? Wit mee hoop ik dan. Ja, dat hoop ik ook voor jou. Hoe laat win je wekker van de morgen? 5:30. En wat had je toen eten? Wat ik gegeten heb? Ja. 5 boterhammen. Ja. Nou, ik kan heel eind op komen. Dus, Nou, dat toch blikkend. Succes nog even. Dankjewel. Het wordt je nou stadig gewoon wat drukker dus. Ze zijn al van ja, wie hadden eerst al in Dokkum. Daar moesten ze ook even wat langer tro, omdat het er natuurlijk even wat langer trok ging. Nou, dat wie je dus extra, want om 20 voor 12 de eerste pas, het wordt nog wel wat drukker. Hè? Ja, dit nou begint erin. Zwit op een rij? Nou ja. Dan blijft het heel rustig, hè? Waar je straalt door. Haast het echt. We dat detailleren dus. Hoe lang doet het? 24 jaar is dat. Oh, machtig. Dat is een heel lijn. En du bent nog net gekleed? Ik ben nog net gekleed, dat is hartstikke leuk. Dan rennen we even naar deze mevrouw. Doe jou het ook al 24 hier? Nee, want ik heb altijd zelf mee gefietst. Dus ik doe dit nu 4 jaar. Oh, en waarom fiets je zelf niet meer dan? Omdat ik een beetje... Nou, nog stik in het paard, hè? Ik doe het al 28 jaar. Oeh, ik kan een jubileum. En nog 2 keer en dan stop ik ermee. Hoi. Oh, wacht even, de Lietse reunie hier. En waarom hoor je ermee op dan? Oh, de leeftijd begint paarden te spelen, hè? Waar verneem je dat hoor? Nou, als ik nog zo'n leuke Vlaamse jongens deed, dan denk ik, hé, ik ken al wel 4 weer terug in. Nou, dat zou ik zeggen, dan zullen we elkaar al 4 weer je weg. Ja, akkoord. Ja, goed. Dan ook nog heel even jaren, waarom ben je opgehouden? Omdat ik een beetje angstig werd voor al die grote groepen. Ik fiets nog zelf heel veel op de racefiets, maar niet meer in de grote groepen. Dit is een mooi alternatief. Ja, zeker weten. Succes. Ja, dankjewel. Dus wat ik zei zo, Jan Dirk, het begint hier stadig gewoon op gang te komen. En ik zou zeggen, meesten kom deze kant op, want het is hier echt heerlijk. Krijg net de heat en krijg net de koord. Het staat hier perfect. Lijkt de PR-vrouw van Oude Marmel. Maar mijn Oude Marmel is zelfs helemaal niet mis. Prachtig plak in de Zuidwesthoek. Dadelijk komen we er wel weer om bij afgebouwen. Nou is je face and you know better. I know what you're doing when you flip your hair like that. Body language so fluent, I can read your silhouette. And I know what you're thinking when you bite your lip, I swear that I'm not overthinking. Got your signals everywhere. So let's lose control and rock the boat. You know you want it, you know you want it. Let's break the rules, a little rendezvous. You know you want it, you know you want it, baby. I want a piece of your mind. So let me in now. Don't wanna take up your time. Just have a drink, let's lose control and rock the boat. You know you want it, you know you want it. Let's break the rules, a little rendezvous. You know you want it. Cause I just wanna know you better, you better, you better. I just wanna get to know you better, you better, you better. I just wanna know you. No need to stress it, I just want your company. And give you all my attention when we dance the Billie Jean. So let's lose control and rock the boat. You know you want it, you know you want it. Let's break the rules, a little rendezvous. You know you want it, you know you want it, baby. I want a piece of your mind. So let me in now. Don't wanna take up your time. Just have a drink, let's lose control and rock the boat. You know you want it, you know you want it. Let's break the rules, a little rendezvous. You know you want it. Cause I just wanna know you better, you better, you better. I just wanna get to know you better, you better, you better. I just wanna know you. I just wanna know you better. I just wanna get to know you better. I just wanna know you better. You know you want it, baby. I want a piece of your mind. So let me in now. Don't wanna take up your time. Let's have a drink,
control and rock the boat. You know you want it, you know you want it. Let's break the rules, a little rendezvous. You know you want it. 'Cause I just wanna know you better, you better, you better. I just wanna get to know you better, you better, you better. 'Cause I just wanna know you better, you better, you better. I just wanna get to know you better, you better, you better. 'Cause I just wanna know you better. Face and You Know Better. Ja, we kregen wat van die beruchten binnen. Die gaan over eten, roekst de sap al pakken. Groetjes van Baudien en Lisanne. En gewoon had de sap al op. Hup, papa douwen laatste loodjes na de soep. Van Marieke, Elise, Colin, Jan en Roelie. Beruchten kunnen bij ons binnenkomen via de app van Omroep Friesland. En hoe dat eten sprutsen. Ja, Weensum, dat is op de route toch het plak waar altijd eten wordt. Zo zucht ik uw verslagjouwer daar. Dat is Timo Jepkema. Ik denk nou tussen de koelboxen en de macaroni, of net? Nou, de macaroni heb ik nog net zien, Jan Dirk. Maar oorzaken wel, bananen, appels. Het wordt hier al hier uitdeeld, ontbijtkoeken. Het leidt er al hier kleer, wat ik de kraam wat ik hier van me zag. En gewoon krentenbollen vanzelfs. Het wordt er al hier uit de poetsjes lutsen. Om het de meesten maar zo makkelijk mogelijk te meiden. Zo even hier hoe het gaat. Mevrouw, had je al een inschatting meidje matten? Hoeveel krentenbolletjes ga je er al uithalen? Oh, ik zou het net weten. Oh, joh, pak een eentje, ja. Ik ben de tel kwijt. Ja. Maar wist, wij wachten nog steeds op die spin uit die bananendozen. Oh, daar mag de spin niet zitten. Ja, dat lijkt erbij wel spannend. Oh, daar ben je al benauwd van. Ja, vast. Ja. Even Jerry, hoe het is maar dat deelnemen. Zullen we even... Het lijkt dus een zwiere tocht. Hoe is dat examen, meneer? Nou, het wordt wel hut, maar het gaat wel goed. Het gaat wel goed? Ja. Ja? Ik hoop dat het jong wat rustiger wordt. Alweer weer omkomen van Staveren. Oh ja. Ja. Ja, maar die wien spelen het gewoon wel patten. Ja, we hebben nou van de wien, maar het gaat hut en die moet opletten. Dat vind ik wel. Een paar ongemakjes zo'n onderwijs. Oké, vervelend. Ja, vervelend, ja. Ja. Hoe is het maar bij ons? Ben je nog vol? Vol, ja. Ja? Gewoon wetter. Ja, goed drinken, hè? Goed drinken, inderdaad. Ja, ik kan me voorstellen. Nou, zullen we even hier bij... Ja, succes, hè? Dankjewel. Oké. Zullen we even hier bij de EHBO-post kwad? Meneer, kunt u ons heel kort even een update geven? Is er, hoe gaat het hier in Winsum? De verzorgingspost, moet er veel verzorgd worden? Nou, nee, valt op dit moment heel erg mee. Er zijn wel wat mensen die spontaan binnenkomen fietsen. Vergeten af te stappen met al dat lekkers wat hier ligt. En liggen dan met de fiets op de grond. Oké, niks aan de hand. Gebeurt wel vaker. Doe ik normaal. Ja. Nou goed, we lachen er net zo hard om. Ja. Het gaat hartstikke goed. Ja, en zijn er ook nog mensen bij die gewoon doorfietsen? Hè? Die gaan die gele, mooie, grote boog gewoon voorbij. En die denken, we rennen het wel zonder. Ja, die zijn er ook. Ja. Maar goed, we hebben 17 kilometer verderop de volgende post. En dan zien we ze daar weer. Ja. Om erbij de 120 kilometer in de Skonken, Jan Dirk, op Weesum. En dan is het tijd van verzwaring en tijd van eten. En het is hier de lekkere restaurant daar. Maar de grote kloffen komen er nog langs vanzelfs terug Weesum. En wij willen het volgende keer in het volgende uur van dit Pinkstermannie-programma. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Van de morgen binnen ze uiteenzet. De 15.000 deelnemers van de Fietsalversterrentocht. Omroep Friesland docht verslag. De hele dag. Op radio, televisie en internet. En jong van 6 uur alle uren de hichtepunten op tv. Alles hoe de Fietsalversterrentocht. Joet bij Omroep Friesland. Hey, Sussie. Ja, hoi. Zeg, jij rijdt toch in een leaseauto van jezelf? Klopt, privélease van Friesland Lease. Is dat ook wat voor mij? Nou, als je geen gedoe wil en een auto die... Ja, want ik heb hier een aanbieding en die... Wacht even hoor, dat zou ik niet doen. Privélease kan overal, maar bij Friesland Lease weet je gewoon dat het goed zit. Kijk anders even op hun website, die zegt alles. Geen verrassingen? Dat is privélease van Friesland Lease. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Tweede Pinksterdag zijn we geopend van 12 tot 5 uur. En uw hele gezin is welkom. Kijk op woonboulevardgroningen.nl voor alle actuele informatie en aanbiedingen. Privélease van Friesland Lease. Vergelijk het op frieslandlease.nl. Hey, ga je mee naar het strand? Ja, goed idee. Ga je mee een dagje shoppen? Ja, leuk. Ga je mee naar de... alweer. Met Dalvoordeel reis je met 40% korting buiten de spits. En een abonnement kost nu maar €29. Dat heb je er al uit met 3 keer een dagje uit. Kijk op ns.nl/dalvoordeel. Gaat u op reis of
gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Nederland heeft een guur klimaat voor spaarrente. Net boven nul. Stuur je spaargeld op vakantie. Naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Bink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op bink.nl. Zin in een onvergetelijke stedentrip? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. De politie heeft ruim 100 mensen opgepakt bij een grote actie tegen rondtrekkende criminelen. Ze worden onder meer verdacht van winkeldiefstal, zakkenrollen en illegaal wapenbezit. De arrestaties werden verricht bij huiszoekingen en controles in heel Nederland. Zo werden in Den Haag 4 mensen opgepakt die gestolen babymelkpoeder zouden verkopen. In Hoofddorp werden 5 winkeldieven op heterdaad betrapt en op station Amsterdam Centraal liepen meerdere zakkenrollers tegen de lamp. De rondtrekkende criminelen komen vaak uit Polen, Albanië of Bulgarije en werken in goed georganiseerde bendes. De hoorzitting morgen in het Europees Parlement met de topman van Facebook, Mark Zuckerberg, is toch gewoon te volgen voor iedereen. Eerst zou de bijeenkomst achter gesloten deuren zijn, maar veel Europarlementariërs vonden dat niet terecht. Zij drongen aan op transparantie en de voorzitter van het parlement heeft nu ingestemd met een livestream. Zuckerberg beantwoordt morgen in Brussel vragen over het schandaal rond Cambridge Analytica. Paraguay heeft zijn ambassade in Israël verhuisd van Tel Aviv naar Jeruzalem. Het is het 3e land dat een ambassade opent in Jeruzalem. Vorige week verhuisden de Verenigde Staten hun diplomatieke post naar de stad. Een paar dagen later volgde Guatemala. De besluiten om de ambassades te verplaatsen en Jeruzalem te erkennen als hoofdstad van Israël zijn omstreden en leiden tot grote woede bij de Palestijnen. Zij zien Oost-Jeruzalem als hoofdstad van een toekomstige Palestijnse staat. Een man uit Den Haag die gisteren gewond raakte bij een schietpartij is overleden. Er zijn 2 verdachten aangehouden. Gisteravond vonden agenten de zwaargewonde man van 56 na een schietpartij in een woning. De verdachten werden in de woning aangehouden. Het gaat om een vrouw van 52 en een man van 47, meldt Omroep West. De achtergrond van de schietpartij is nog onduidelijk. Het weer dan, veel zon bij 22 tot 26 graden. Later vanmiddag in het zuiden kans op een paar regen- of onweersbuien. Morgen verandert er weinig en wordt het weer zomers warm. Ook dan later op de dag kans op een onweersbui. Dit was het NOS Journaal. 3600 motors, 80 Solexen en haast 15.000 fietsers binnen onderwijs bij de Alversterrenlons. Omroep Friesland volgt het live op radio, maar kist ik maasje bij u op televisie. En de Boenspartij dadelijk weer in Frienser, maar een grote verrassing bij Warkum Minutkeer. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Huis zei leeg nest. Hormonen zeiden tweede leg. Ik zeg Seat Arona. Want deze compacte SUV geeft je de vrijheid om te doen wat je wil.
En is met een Business Intense voordeel van ruim €2600 lekker geprijsd. De nieuwe Seat Arona. Do your thing. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle leveringen en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. De nieuwe Seat Arona wint test na test. Wil je hem zelf uitproberen? Plan dan nu een proefrit. Of ontdek hem op seat.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Friese Opel dealers Citon, Dynam of Engelsman Winia staan van jou klaar. Pinkstermandy. Jan-Dirk de Haan. Het is 4:04. Welkom bij de 6e uur van uw Pinkstermandy-programma. Maar als ingrediënten verzeld de fietsalversterentocht. We gaan dadelijk weer om naar Weensum. Nou, uw verslagjouwer die het zegt dat er een belangrijke verzorgingspost inrucht is. Maar we hebben het komende uur Jan Bauma uit Oudemarm. Die is er al 24 jaar rajonhaat. En verder volgen we de Boenspartij in Frienser. Maar een grote verrassing bij Warkum Minnetskeer. En onder dit programma kist op verskaten wijzen. Maidwan, dat kind toch de radio on te zetten op 92.2 FM. Dat kind toch in te schakelen op de televisie, want dan just ik live de beelden mij. En dat ken ik toch www.omroepfriesland.nl te volgen, want daar houden we het live blog bij. Just al je belangrijke foto's en berichten. En dat ken ik nog terug de Omroep app. En daar kist dus dan ik weer op ontvangen als die in de auto's is. Dan schakelt gewoon de livestream in. Dat zijn de mogelijkheden om u te volgen. En dan juist onder oren hoe het gaat op die Boenspartij. Ik zei het al. Een best grote verrassing bij Warkum Minnetskeer. Want Geert van Thun zegt je, Warkum, dat is net een keertsplak. En Minnetskeer is een keertsplak bij uitstek. Dus Minnetskeer wint dat. Normaal. Ja, dat zou je wel zeggen. Maar ik wil zeggen dat Hendrik-Jan van der Velde en Jan Hospes wel uit de keert zoeken. Wij komen maar ondertussen niet komen van Warkum. Maar mij en Albert Rijsma, dat is een keerster die we bepaald net in het heeste niveau onttreffen. Maar dat Warkum, dat zet Minnetskeer toch onder druk. Zees fjouwer om in weer de vastsprong. Nou is Minnetskeer waarom komen tot fjouwer om het 2 en pakken nou ekkers size neer het voorsprong. Komen dus wat waarom in de partij. Maar het is bloed, zweet en tranen. En het rent net lekker. Het zit vers. Die schrikt dat Hendrik Koolstra, die het toch absoluut de trein eerst in de handen. Want hij hoeft hem in een trick-track situatie maar eventjes op techniek boven te slaan. Dat kan hij absoluut heel goed. Hij rekt de bal totaal verkeerd. En dan wordt het toch nog een keertje. En dan mag je er toch nog weer omkeertje. Het is Minnetskeer dat overhoop luidt maar hemzelf. Nou de bal achterin naar Jan Hospes. En hop, de gaat weer in de roer heen. Ja, en let dat maar aan Hospes hoor. Die begint hem dan wel verbaal te melden. Hij staat voor mij Warken. Maar fjouwer om het 2 en 6-2. Ik zal net zeggen dat de verrassing compleet is. Want die is pas compleet als hij compleet is. Oftewel 3 spullen uit. Maar dat Minnetskeer meer als de handen vol had aan dit Warkum. Dat moet duidelijk wezen. Fjouwer om het 2 voor Warkum. Dan wil 6-12 voor Minnetskeer. Als ze dit eerst pakken is de ontsluiting daar. Maar dat mag van heel 4 komen bij Minnetskeer in deze partij. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalversterentocht en de Boenspartij in Frienser. Omroep Friesland. En op 92.2 FM, Omroep Friesland op de radio. Juist nou muziek van Niall Horan. Dit is On The Loose. I know what she's like. She's out of her mind and wraps herself around the truth. She'll jump on that flight and meet you that night.
She loves when everybody's watching. She knows the way her body moves. She loves the way they all crawl back when she says that she loves nobody else but you. She's on the loose. She's gone. She's gone. She's gone. She's gone for you. She's gone. She's gone. She's gone. She's gone for you. She'll run with your mind and pull you inside and trade you in for something new. I know what it's like. I fell for it twice and now I'm just warning you. She loves when everybody's watching. She knows the way her body moves. She loves the way they all crawl back when she says that she loves nobody else but you. She's on the loose. She's gone. She's gone. She's gone. She's gone for you. She's gone. She's gone. She's gone. She's gone. She's gone for you. Niall Horan en On The Loose. Dat is de titel van deze plaat. 10 minuten over 1 is het nou. Ja, we krijgen een appje binnen, een anoniem appje, maar de volgende tekst ook voor de buitenlandse motorvrienden geniet ervan. Ja, ik is dus berichten sturen via de app van Omroep Friesland. En dan kies die naam ik bij invullen. Dan heb ik een idee van waar het komt. Maar het mag ik anoniem zelfs als het beslist net was dat die naam neemt het. We nemen toch het bericht eventjes. En het komt ik op Omroep Friesland televisie. Just het onderin voorbij scrollen als het op televisie maakt just. Timo Jepkema, ik kondig hem krijgt al eventjes aan. Hij is dus verslagjouwer op dit stuit. Ja, door de hele provincie, maar op dit stuit in Weensum. Weensum is vaak een belangrijk plak op de route, want een protomeesten die weten dat dat ongeveer op de helft is. Die zeggen dan, tjen heid of mem of tjen de vrouw, kom maar een coolbox, neem wat eten mee. Maar als het mij het meest is voor de eerste keer nou ik dat er door de organisatie echt een verzorgingspost inrucht is, Timo. Hoe wordt er door de fietsers op reageren? Ja. Rekken ze er wel op? Nou, dat is toch de ene, die had dat wel in de gaten. Want de meeste mensen, gaat die mensen die je nou krijgt aankomen, een tandem met 2 mensen erop, een oranje vlagje. Die had dat in de gaten, die weten, we kinderen hier aan. Wat een constructie is dit, zei trouwens. Die kinderen hier aan, maar de helte die fiets echt terug. Daar ben ik mensen die zeggen van, ja, ik had er net zo veel let van, ik fiets gewoon terug. Die gaan je maar een gang gewoon voorbij. En aan de andere kant komen je mensen voor allerhande zaken. Want ik heb al in heel kwart schoftiert. Ik zie hoe het een schilder hele waard, hoe het ketting volslijn repareren waard. Er staan nog mensen te wachten. Er zijn toch ook mensen die best wel een soort pannen hebben. Ik zal even vragen, meneer, je hebt pannen of wat wacht je op? Pannen. Oh nee wel? Er zit een tikje in mijn voorwiel. Dus een tikje? Dus ik wou even laten kijken of dat kwaad kan. Oké, ja. Heeft u er last van? Nou, nu nog niet, maar ik wil ook voordat ik er last van heb even weten of het goed is. Dus ja, dat begrijp ik. Ik denk, nou dan kan ik beter even vragen aan iemand die er verstand van heeft. Ja. Hoe is het met de maag? Heeft u honger? Nee, ik heb net gegeten, dus dat gaat helemaal prima. Oké, ja, want voor het eerst wordt door de organisatie hier ook eten uitgedeeld. Het is een fourageerplek. Nou, u hoeft daar geen gebruik van te maken dus? Nee, we hadden al rekening gehouden dat het er niet was, dus we hadden genoeg bij ons. Maar hoe ernstig is het tikje? Maakt u zich zorgen? Nou ja, weet ik niet. Even horen? Ja, even horen hoor. Ja, je moet meer bij. Ja, ik hoor het. Ja, lichte zorgen. Nou ja, dat weet ik zo dadelijk pas. Ja, goed. Nou ja, meneer heeft het druk, zie ik wel. Ja, je gaat druk ermee, hè? Ja, het is heel druk. Ja, het is ontzettend druk. Ja, de hand is zwart. Ja. Dat die had er een beetje bij natuurlijk. Het wordt ook niet schoon voorlopig. Nee, dat kan ik me voorstellen. Krijg je een baan eromheen? Ja. Dit is een Belgische meneer die rijdt met een volledig versleten buitenband. Nou, dat moet maar niet voor de Elfstedentocht, hè? Nee. Dat is vaak nog problemen. Ja, daar zit er te wachten. Ja, kijk, er mag bij zeggen dat dit net het enigste bus is wat je hier omriet natuurlijk. Want we hebben echt een eigen omroep fietsboonbus. Had je hem nou panna, of heeft u pech? Ja, een omroep fietsboonbus. Die riet mij op de route. Ja, ik had net het idee wat hij op het stuit krijgt is, maar dan kun je het ziekje veel, meneer. Nee, best. Ja, nee, maar dat is een hele goede, hele prettige gedachte natuurlijk. Wij zwagen hier voor de fietsboon. Ja, nee, de enigste echte omroep fietsboonbus die mij riet van mensen
met pannen. Deze meneer... Deze meneer. Oh ja, u assisteert alleen. Oh, u assisteert. Wel mooi. Friesland sokken hoor, zie ik wel. Ja, dat is van verleden jaar. Verleden jaar hebben we die hier ook gekocht. Oké. Helemaal uit België. Waar komt u vandaan uit België? Van de kanten van Leuven. Oké. Maar u reed dus met een beetje versleten achterband? Ja. Ja? Pas straks ontdekt. Oh, oké. Maar het kon eigenlijk niet meer. Nee, ik kan het risico niet pakken. Ik zeg, we kunnen in één keer een nieuwe opsteken. Dus, Oké, ja. En hoe gaat het onderweg? Want ik bedoel, ik heb het hier al warm. Ik zit nou, een kwartier, half uur sta ik hier in de zon. Daar valt iemand. Ja, daar moet er een beetje om denken hier, hè? Het valt goed mee. Ja. Ja, we waren pas vertrokken. Mijn collega's aan helm zat niet goed. En ik ben tegen de borduur gereden en gevallen. En recht op met een derailleur. En mijn pad was scheef, dus, en ik kon mee schakelen. Er waren meer problemen dan alleen maar Er waren meer problemen dan alleen maar de buitenbaan. Oké. Het is met echt tegen de borduur te rijden. Hij kon niet verder. Hij kon echt niet verder. Nee. Nou, voorzichtig dan. Dus we doen ons best. Ja, en gelukkig kunt u straks met een nieuwe band verder. Is hij al klaar? Ja. Nou is mijn kinderen weer om. Ja, de baan is klaar. Nou, het ongelukje wat je krijgt gebeuren is echt klaar. Mevrouw stiet ook weer. De baan gaat eromheen en Jan Durk. En dan is het net alleen nog fourageren. Maar dan is het dus echt sleutelen hier in Weensum. Op de helft. Het is op de helft, meneer. Ja, het is om te helpen. Ja, de helft. We zijn op de helft. Ja, we zijn op de helft. Nog een klein stukje, hè? Ja. Ik versta al beter Friese. Mijn dialect lijkt daarop. Succes, hè? Salutjes. Ja, bedankt. Timo Jepkema in Weensum dus. Ja, ongelukjes hier en daar. Dat geldt ook voor de autodiek trouwens. Op de N357 bij Dokkum binnen 2 auto's op een koorbad. Daar terug is de diek nou aansletten. Meer nieuws volgt. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Nou, waarom nou de Boomspartij flingen hier woon Ljouter. Maar wat voor partijen of wat voor wettenweens dit hier heen zal. Ja, dat is nou nog niet van te sissen. Maar één ding kunnen we wel concluderen. Dat is dat het heest waarschijnlijk toch net minder keer wordt. Of er moet nog een wonderbaarlijke wederopstanding komen in de partij in Workum. En dat zo is, dat weet Geert van Tuin. Geert. Nou, die slag die het nou volgt, ik zou wel eens bepalen deze kinderen voor het antwoord van die. Want Sjug eens even naar Jacob Wassenaar, die slacht op fjouwer om het rijden voor Workum. En Sais gelijk de bal kweer op de opslagbal van Hendrik Jan van der Velde. En dan is het 5 om het rijden voor Workum. 5 om het rijden voor Workum. Ik dacht, doet het fjouwer om het rijden waar dat Belsum of dat Minneskeer wat in een rol kan, wat een beetje los kan. Maar ze kwamen het los, dus je zeggen het wel, het is mooisem. Hendrik Kooster liet 1 bal keurig op techniek bovenslag, maar de volgende bal dan ik weer totaal net rekkend. Uiteindelijk dan toch een boppenslag omdat in triktrak situatie Martin Bergsma het oormaatje keer. Maar dat zei echt alles hoe de mooiste niet weer maar het keer. Hier zit de keertjes in Workum. Het is een enorme verrassing die het Boppen de loft hing, de Boppen dit zoekeloon hing. Want het is 4 om het rijden van Workum. Ian Botsi is er nog nedig. De mannen van de Pripper, Albert Rijnsma, Hendrik Jan van der Velde en Jan Hospes zijn het een van de favoriete minuteskeer. Nou weer zo'n opslagbal van der Velde niet. Ja, de tussenin ploft. Jacob Wassenaar nog een poging dochter met record. Hendrik Koostra maar een onderhoorslagje er een keertje kuf van Witte Maatje is. Bleef de druk ongelooflijk aanhouden op minuteskeer. Dat zwier onder druk zit hier in een uitermate verrassend Workum. Ja, je kunt het constateren dat het bij het keertje zit. Dat is een hele droeve constatering. Maar had je dat dan weer van je eigen gebeuren, jongen, dan is het toch wel weer bijzonder omdat al die maatje in 4 om het rijden. Maar we houden wel aan de feiten van Workum. Een lietse keert. En nou maar we 40 keert in de CVCN uit Workum. Ek dat laatste bordje pak ik in. Wat doet ondertussen Saisbier en Pietersbier in Hilversum. Bonno, ek tamelijk dreig keersen, want Hilversum is dreig, maar die broerens verven daar. Dat weten we al hier, dat bent drege keersen, dat weer onder jongens al zo. Het is net spectaculair, het ergert net spectaculair, maar wat is het dreig om van die jongens te winnen. Ze bleven in het spoor van Saisbier en Pietersbier, maar het is daar spul om het eerst. Terug naar de Orenvelden. Wat is daar aan de hand, Helco? Nou, een simpele overwinning voor Weensum op Mantrum. Ja, Mantrum liep wel wat uitkeerd, maar de eerste 2 bordjes waren op Saisgelijk verkeerd. Eerst een zitbal van Evert-Pieter Talsma. En bij de tweede Saisgelijk miste de man die dat eigenlijk net was, maar het Gert van der Bos, maar dat die er wel vaker in deze partij. Ze zijn eigenlijk nooit in de rol mee geweest. Na die verrassing geen bal zat. Schinnen 4 wees naar Sais 2 Weensum, dus ik op waar naar het zoeken. Ljout kwam met een eerst voor, kwam 1 voor, 3 met 2. En Tjemerum, ja, die knakt hem toch waarom naar 3 eerst gelijk. Maar Ljout nog even wat meer gas en komt naar 4 om het 3 voor. Op papier natuurlijk ben ik voor de sterkere partij. Ze hebben eigenlijk nog geen zin staan hand en Tjemerum.
Ja, ik dacht dat wat dat betreft niet eens onaardig. Dat had ik nog wel een aantal keertjes wat takkomst had. Als ze trots zetten de meesten. En Arnold Zielstra als opslager. Ja, Wommels hier dus rekenen op Jesterheim. Maar Marle Lussers verrast Jesterheim. En Marle Lussers die verrast ik het oordorp in de Graaithoeken. Want ze staan ondertussen voor met 402. Ja, het is een beetje de opslag ik bij de Wommels zelf. En die ene Heidsma, Jacob Klaas is uit het perk. Wij Haptemoe, Klokhuis de Hoop. Die staat nou in het perk voorin. En achterin Erik Heidsma. Ja, dat ben van die wanhoops pogingen om de partij nog een beetje te kantelen. Dat zullen we ook matten vertellen. Want Marle Lussers hoe dan nog maar eerst Warber Bleeuwen, maar Auke Boomsma, Gerbenheim, Witsma en Jeljaap Stiemsma. Liek je dus ik op in het Chocolan zij voor naar 402 Sjen Wommels. En het parcours van Ljout als een van de favorieten. De premie in Weidem en de winst in het Tjemerum voor mij 403 Sjen datzelfde Tjemerum. Omroep Friesland. 20 uur in het Pinkstermandy-programma van Omroep Friesland. Tijd voor muziek nou. Hier is Shakira en Hips Don't Lie. No fighting. We got the refugees. No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Hey girl, I can see your body moving, and it's driving me crazy. And I didn't have the slightest idea until I saw you dancing. And when you walk up on the dance floor, nobody can ignore the way you move your body, girl. And everything's so unexpected, the way you right and left it. So you could keep on shaking it. Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go real slow. Don't you see, baby, I see it's perfect. Babe, I know I'm on tonight. My hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Oh boy, I can see your body moving, half animal, half man. I don't really know what I'm doing, but just seem to have a plan. My will, self-restraint, have come to fail now, fail now. See, I'm doing what I can, but I can't, so you know that's a bit too hard to explain. Spanish, como se llama? Bonita, Picasa. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you know you got me hypnotized. So be wise and keep on reading the signs of my body. Señorita, feel the conga. Let me see you move like you come from Colombia. Mira, en Barranquilla se baila así. En Barranquilla se baila así. Yeah, she's so sexy, I am in fantasy. A refugee like me back with the Fugees from a third world country. I go back like when Pac carried crates for Humpty Hump. We lead a whole club dizzy. Why the CIA wanna watch? It's the Colombians and Haitians. I ain't guilty, it's a musical transaction. Boop, boop, zo, boop. No more do we snatch rope. Refugees run the seas cause we own our own boat. I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go real slow. Baby, like this is perfecto. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension. Baby, like this is perfection. No fighting, no fighting, no fighting. No fighting. Shakira en Hips Don't Lie.
Omroep Friesland. Pinkstermandi. Krijg je nog meer appjes binnen, want ja, het is IT-stier in Friesland zelfs die in, dus ik hoor het eten. Dini-app bij Lies, Benno en Dorianne. De soep en pasta staan klaar in Dronrijp. Tot zo, Ellie en Dini. En Jan Bouma is al 24 jaar rajonhaat in Oudemarm, maar hij verruidt deze functie na dit jaar en wordt er assistent rajonhaat. Sinds kwam is nou assistent rajonhaat. Ze wisselen dus eigenlijk van functie. En ze lost op dit stuit de verkeersregelaars aan. Want ja, die moet ik even wat eten. Ze hebben op 2 plakken verkeersregelaars staan. En Jan die is al zo'n 66 vrijwilliger van de Alversterrentocht. En nou onder de telefoon, Jan Bouma. Goedemiddag. Goedemiddag. Welk punt steen je op dit moment? Ik sta aan de kant van Ries, dat we op je naar de Hege Geven. Dat even een handje klimmen maar. Ja. Is het druk met auto's en zo? Het is redelijk druk. Ik heb een soort folders die achter de fietsers omheen. Die ik even graag daar ergens nou, misschien wel even wat nuttiger, dat weet ik net van de fietsers. Maar ja, er gaan wel wat auto's mooi, dus we hebben wel uitje. Joost steen daar dus mooi zijn hesje aan, denk ik? Ik moet even zijn hesje aan hebben. Ja, en waar is een beetje om het liek, de autobestuurders daar? Jawel, ja, geen probleem. Dat kunnen wij goed regelen. We hebben weinig problemen. Alles helemaal duurder bij. Ja, ik denk dat het terp omkomt. Het had ik wat met houding te maken zien. Je moet gedecideerd wezen. Ja, kun je het uitlezen wat je doen moet? Nou, wij hebben hier een trijsprong. En er komt dus verkeer van Ries. Er komt verkeer uit Oudemarm, maar daar zitten fietsers bij tussen. En we proberen de fietsers zo snel mogelijk linksover te krijgen. Ja, maar het ging maar meer om de houding. Hoe zorg je ervoor dat een automobilist eventjes docht wat jou zegt? Nou, dan gaat het zo. Dan gaan we eens even zien dat we u zelf in de gaten hebben. En dan doen we de hoorn omheen en dan gaan we gewoon met de stilstaan maken. En op het moment dat we bij rieden mooi, dan gaan we weer een opteken. Ja, samen dat dus eigenlijk. Je bent 24 jaar rajonhaat in Oudemarm, maar je draagt de functie over. Waarom? Waarom? Ik ben zelf maar 44 jaar bewoond. Hier zeg ik het van een zwaargroep in dit verhuizen naar Amersfoort. Nou, en nu heb ik het uit 24 bij 20. Ik denk dat het een mooie leeftijd om dit stukje goed te dragen. Mocht er wat mooi mee werden dat ik zeg van nou, ik heb er geen ochtend meer om of om morgen, dan heb ik dat stukje opvolging is in ieder geval regelen. Maar je bent gewoon assistent, dus eigenlijk doe je dadelijk hetzelfde werk nog. In principe doe ik hetzelfde nog wel wat. Ja. Maar ik ben vrij, mocht het uitkomen dat het trolien wel reden wat krijgt, wanneer ik eruit stappen wil, dan kan ik eruit stappen en dan hoef ik er net meer van ophouden, dus waar je nou. Dat is mooi. Ja. En, Nou, ik zal jou net langer storen. Je moet op de auto's letten, dat moet er goed komen, dat de boel daar net in betiersing rekken bij Ries. Nee. Dank u wel, ik vond het leuk dat je jou even bellen mocht. Oké. Succes met het werk daar. Jan Bouma van Oudemarm, dus al 24 jaar rajonhaat in Oudemarm. Ja, en dan nog kwart even naar de Boenspartij, want Warkum Minnetskeer, het lieken dat Minnetskeer er afslaan willen zoeken. Maar Geert, hoe eindigt dat? Is gebeurd, ja. Warkum wint met 4-4 in kindersijs van Minnetskeer. Maar tank van de Warkumers in de richting van Mattenbergs. Maar die in het beslissende eerst treien opslag missen zie je. De laatste klap vol via Jan Hospes die daarvoor de keertsvis te retoneren. De grote verrassing van deze 114e Boenspartij is daar. Een van de kanshavers Minnetskeer keert hem er eigenlijk zelfs uit in Warkum. Maar de toch de Warkum is iets te kwart mee. Goed in jongens, terug naar de prijzen. Warkum gaat dus terug. En het orenijs is dadelijk van Jacob Stelwagen. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Museum. Met Joke van de Zonnebloem. Mag ik de aardappeleters van Van Gogh een dagje meenemen naar Jos in Tilburg? Ik doe voorzichtig hoor. Ja, kon het maar. Jos uit Tilburg wil graag zijn favoriete schilderij zien. Maar dat is lastig met zijn handicap. En aangezien het museum niet naar Jos kan komen, gaan wij met Jos naar het museum. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Daar zit ze dan, je charmante buurvrouw, op je blinkende designtoilet. Toch een beetje jammer van haar poeplucht.
Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? €555 korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Natuur Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op tweede Pinksterdag geopend. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Dat krijgt je Albert Waan West. Ik zit hier voor het belangrijkste nieuws uit Friesland. Met Jacob Stelwagen en Jacob en Prottegit verzeld hoe de fietsalversterrentocht, de motoralversterrentocht. Maar er is ook nieuws, hè? Absoluut, dat is net alles. De politie Noord-Nederland had een 63-jarige politiemijnwerker uit het district Friesland boeten functie stelt. Aanleiding is een chatcontact dat een dijjedder plak vond tussen de politiemijwerker en een, naar alle gedacht, minderjarig famke. Dat contact kwam te staan via een datingsite, boeten werkte niet. De afdeling Veiligheid, Integriteit en Klachten van de politie door onderzoek. In afwachting van de uitkomst van het onderzoek is de man boeten functie gesteld en mij geen politiegebouw of politiesysteem in. En dan in die Alversterren van de morgen om 6 uur ging de Alversterrentocht voor Solexen los. Er zijn 80 oude brommers en Solexen mee. Piet Veldman, die door de begeleiding van de tocht. Zorgt dat de deelnemers op drokkenpunten zo volle mogelijk terug leren kennen. En hij komt meteen een aparte zaken in. We lopen dan hinderingen bij Molkwar in de buurt. Dus ik ben geschrokken van de motor of zoiets. En die, ik heb verder zelf net, jongen, ik weer er al voorbij stiek te regelen. Maar verder weet ik net gewoon wat dat auto is. In het noorden van de provincie brekken ze heel diep meer op. En dat betekent het zittenpunt van de fietsalversterrentocht meer en meer in het zuiden van de provincie komt te lezen. In Gaasterland begelijks. In oude Marm winnen ze er heel nog leer voor. Maar de fietsers kwamen ondanks de mooie omstandigheden toch wat letter als verwacht. Het komt wat rustig op gang al jaar. Wij zijn wend dat ze je krijgt van jou van binnen. En het weer nou echt jou van West. Wij hebben er wel zin in, dus kom maar. Dus je hoort een Alversterrentocht houden voor fietsers, zorgrijders, motorrijders, maar er is een persoon die de tocht hoe de mannenstrijd zwemmen zil. En waar oors als Olympisch kampioen en lange oorstelswemmer Maarten van der Weijden zult dat dan. Ik ga op 18 augustus heel vroeg in de ochtend ga ik bij de Elfstedenhal beginnen. En dan kom ik, als het goed is, kom ik 2,5 dag later op de Prinsentuin tussen 7 en 8 s'avonds weer aan. Er is volop zin in. Het is een gratis 24. Er zit een matige wien uit het eerste van het eerste. Jong is het nog zo'n 20 graden. Morgen zinnen, dan is het 23 graden. Dagen daarna bloedt het warm. Mijn zinnen. Dankjewel Jacob voor het laatste nieuws. En was er meer hoe lezen, je dan op omroepfriesland.nl en de Omroep-app. We houden ik het live blog bij hoe de fietsalversterrentocht de fietstalle bijzonderheden weer waarom. Joen om kwartier oer 6 is tijd voor de geervetting op televisie. Dan staat Roelof Lausma op de meet om al die fietsers daar te ontvangen. En om die Sintelitten hoe de aanroende dag verroen is. En we gaan ont alvoeren Joen daar terug. Dus Wim Brons tussen Zon en Alven. Die is er gewoon maar het laatste nieuws over de fietsalversterrentocht. Stel, je flaneert over Fifth Avenue. In een etalage zie je dat jurkje dat je maar 1 keer in je leven tegenkomt. Je ziet al voor je hoe de zoom precies zo valt dat iedereen zijn adem inhoudt. Dol verliefd ga je naar binnen
En dan zie je het prijskaartje en weet je weer, stijlvol en voordelig gaan niet samen. Of toch? De Fiat 500 Jong heeft een unieke prijs. Koop vanaf €13.745 of private lease vanaf €199 per maand op basis van 60 maanden en 7500 kilometer per jaar. Kijk op Fiat.nl. Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Ik zocht eigenlijk naar een verbinding tussen woning en terras en dacht aan openslaande deuren. Een schuifbui bleek voor ons dé oplossing. Meer licht in huis en meer ruimte op ons terras. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Het hele jaar door kamperen? Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiter. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Ruim 80% van alle Nederlanders kan honderden euro's besparen. Dus waar wacht je nog op? Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Oké, Pietertje, laat de vlechtjes van Jalicia los. Dextro Energy. Teuntje, Lisette, Sylvana, Sjors, Storm en Oela. We gaan beginnen met de dicté. Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. De overstapservice van gaslicht.com wordt door consumenten beoordeeld met een 9,4. Je nieuwe energiecontract binnen enkele minuten geregeld. Zonder gedoe. Gaslicht.com. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Jan-Dirk de Haan. Pinkstermandy. Omroep Friesland. It's a fever that hits me when it gets cold outside. Takes over my heart and my mind starts to roll around like a tumbling dice.
is de nieuwe single van Pien en Luck and Love. De derde omloop van de Boenspartij in Frins. Er levert verrassingen op. Zo konden we eerder melden dat minstkeer aangang Tjin Warkum dus terug naar de volgende list. En Ljoutse Merum zou ik wel eens een verrassing werken. En Ljout vliegen hier nog winnaar, maar Heilko geeft eruit. Tjin Merum? Nee, correct net. Opluchting aan de kant van Ljout. Ze staan heel tijd op vastsprong sinds je meer dan 4 van 3. Het was 4 eerst gelijk. Ze kwamen misschien een 4 uur voor. Toen meestal nog ging maar 2 keer het perk. Het was 4 uur eerst gelijk. Kwamen zelfs maar 6 uur achter in het laatste eerst. De keertje wat passeert terug Hans Wasser. Maar een boppenslag dat beschut dus 4 eerst gelijk en 6 gelijk. En dan met Arnold Zielstra opslaan van Tjemeerdem. En jammerlijk voor hem. Ja, goed vochten. Maar dan mist hij het perk. Dus bij 4 eerst gelijk en 6 gelijk wint Ljout. Zij zwijnen. Zij gaan naar het Sjoekelaan. Dat doet trouwens ik nog even maar Lusses. Want die won met 4 van 12. 6-12 van Wommels. Maar Ljout is er nog gewoon, maar op het nipperke. Pinkstermandy. De hele dag live op radio, televisie en internet. De fietsalversterrentocht. Als je door een loon hebben dat het fietsen grut is, dan zou je het hebben kennen in Nederland in dat Brabant. Er komen een protte deelnemers altijd die het meedoen om de fietsalversterrentocht uit Brabant. Maar als je verder naar de wereld zucht, dan ga je door België. Daar zijn zelfs de prachtigste routes, verneemde rondes. En toch ben ik Belgen, afgeboven in Oude Marmus, verslagjouwer die het meedoen om de Frieske Alversterrentocht. Ja, dat klopt. We hebben hier de koerskoeien uit België. Versteer je wat Fries? Een klein beetje. Een klein beetje. Nou, zullen we het maar gewoon in het Nederlands doen. Okay. Hoe komen jullie in Friesland terecht? We zijn met een ploeg van vrienden, fietsers. En we zijn 3 jaar geleden hebben we de tocht in Zweden gedaan, de Vattenrundan. En dit jaar willen we absoluut ook eens hier de Elfstedentocht komen doen. Maar die tocht in Zweden was 300 kilometer, dan zeg ik piece of cake hier. Ja, absoluut. We zijn met die houding naar hier gekomen. Met het gevolg natuurlijk ja, dat gisteravond al heel wat ingepilst is geweest. En daardoor hebben we niet zo goed getraind. En het leek allemaal piece of cake, maar het grote verschil is dat hier heel veel wind is. En dat hadden we niet verwacht. En ze komen er zo aan, dus we wachten ze even op. Maar waar zijn jullie fietsen? Wij hebben onze fietsen thuis gelaten. Waarom? Ja, sommigen moeten organiseren en sommigen kunnen fietsen. Hè? Ja, want jullie hebben een hele bus en alles bij jullie natuurlijk. 3 bussen bij. 3 bussen en een PR-man, want die kwam net naar me toe van... Goh, is ons verhaal. Jullie zijn ook al in Zweden op de radio geweest. Ja, absoluut. In Zweden waren we 3 jaar geleden op de nationale radio op het ogenblik dat de tocht vertrok. Maar nou zeiden jullie net van Zweden, dat is 300 kilometer. Je komt zuchtend en steunend over de finish. En dan denk je, nou barst het feest los. Ja. Maar dat was anders en dat is hier beter? Nee, dat is hier duidelijk veel beter. In Zweden was er niet veel te beleven. Daar komen ze eraan. Ach, daar hebben we de koerskoeien hoor. Nou, hallo. Hoe gaat het? Oh, het gaat super. Ja, met u ook. Ja, met mij ook. Ik hoorde net 300 kilometer in Zweden. Toen zei ik piece of cake hier, maar de wind is fors. Met de vingers in de neus. Oh, echt? Met de vingers in de neus? Geen probleem. En terwijl u aan het fietsen bent, maken zij zich hier druk over de hemdjes die te warm gewassen zijn. En nu moeten ze ineens op tv. En jullie ook. Hoe zeggen jullie? Kom op tv? Oh, kom op tv? Nou, mag ik dan de groetjes doen aan mijn mama en mijn papa? Nou jongens, maar even hier naartoe. Hoe gaat het? Hallo, ja, tot nu toe goed, maar mijn voeten doen pijn. Hoe kan dat? Ik dacht de billen doen pijn. Nee, ze slapen, mijn voeten slapen. Nou, even wandelen. Maar jullie hebben hier een pitstop, begreep ik. Wat gaan jullie nuttigen? Ja, een cola, suikers, misschien een beetje boterham of zo. Nog 50, hè. Maar tot nu toe bevalt Friesland goed? Ja, zeer mooi, want ik ga terugkomen. Ik vind het hier ongelooflijk mooi. Ja. Terugkomen om te fietsen of terugkomen om bier te drinken? Ook eens gewoon vakantie of zo, ja. Of een weekend. Zeer mooi, ja. Blij dat u zo ver al gekomen bent? Ja, mag je wel zeggen. Nog 47 kilometer moet nog lukken. Hè? Allemaal mannen, 30 mannen. De vrouwen mogen niet mee? Nee, die moeten thuis blijven. Die moeten op de kinderen passen. Hè? Ah, is dat het. En wanneer gaan jullie terug? Want jullie blijven nog wel heel even. We hebben nog 1 dag. We gaan nog een feestje bouwen. En dan gaan we natuurlijk terug huiswaarts. 300 kilometer terug naar België. Want het Friese bier smaakt goed, dus dat moet nog gevierd worden. Ja, absoluut, absoluut. In Bolsward schijnt nog een leuke party te zijn vanavond, dus daar gaan we nog aan deelnemen, hè? Weliswaar. Nog heel veel succes. Dankjewel. Even de pitstop nu. Ja. Nou ja, Jan Dirk, dus alle jaren Belgen hier in Iersum heen in de prachtig mooie koeien pakken. Dus nou, dat is al een belevenis op zich. Ja, de koerskoeien, hoe kwam je erop? Mooi naam op de tocht.
Omroep Friesland. Om kwartier voor 12 hier bij Omroep Friesland op de radio. Je hoort centraal de fietsalversterrentocht in de Boomspartij. Maar vanzelfs is er ook Frieske muziek. Dit is een hit uit 2000 van Eddie Dijkstra. We're down south in the country of Australia. We raised our sheep and never walked alone. We love the nature high upon the blue mountains. We have found ourselves a home. Well, how do you like the Isles of New Zealand, where Wellington and Nelson do relive? The long white cloud, lovely place to be. Wonderful and lots to give. Maar inge die van 2000 stiert dus Friesland blad en blom. Ja, inge die van 2000 bidden wij even waarom. Bidden wij even waarom. We like the land of McCabe and Mandela. Their fight for freedom, justice can go on. From Bosmanland to Zululand and Petersburg, as they say, all the salt echo. On the beautiful Campinas of Sao Paulo, we learned to live on the lands of Brazil. The Carnival of Rio de Janeiro, the Mantiqueira Mountain Hill. Maar inge die van 2000 stiert dus Friesland blad en blom. Ja, inge die van 2000 bidden wij even waarom. Bidden wij even waarom. Stars and stripes, the USA we love. Michigan State we drove from east to west. We built our ranch, beef and cattle in Austin. American way, we love the best. From the Rockies to the eastern Big Lake area, there's wheat fields, lumber to be jacked. Oh, how we love the Indian summer Ontario. Oh, Canada, we're coming back. Maar inge die van 2000 stiert dus Friesland blad en blom. Ja, inge die van 2000 bidden wij even waarom. Bidden wij even waarom. Maar inge die van 2000 stiert dus Friesland in blad en blom. Ja, inge dier van 2000 binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Maar inge dier van 2000 stiert dus Friesland blad en blom. Ja, inge dier van 2000 binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom. Binnen wij even waarom.
Ik altijd heegscorend in de Frieske Top 100 Eddie Dijkstraaien. Even waarom sprutsen. We kennen wel even waarom. Nou, het keertsen. We melden al dat Ljout het nog correct op het sinds Sumerum. En dus krijgt net een grote verrassing op de tredderlist. Maar hoe is het maar die andere partijen? Geert van Thun, kan u bijpraten? Nou, laat ik eerst maar eventjes een beetje even goed op een richtje zetten wat nou die tredderlist al hier bracht had. Want in de emotie van de street kan misschien de duidelijkheid er wat onder te lijnen gewoon hebben. We begonnen de tredderlist met Makkum Sint-Jacobs. Sint-Jacobs woon dat met 4 meer in 6-2. 6 Bierum woon vrij makkelijk. Die hier nog net van Hilversum 4 met 6-2. Degelijkheid troef het wie genoeg. Warkum, dat wie de grote verrassing vanzelf. Dat woon van Minnerskeer op 4 met 4 is kinder 6. Wommels ging hut onderuit in Marel Justus met 4 met 2 en 6-2. Weensum makkelijk gehakt van Bandgem. Kinder 4 weer en 6-2. En Ljout, zei het al Jan Dirk, zwijnde echt op het randje van oude grond. 4 weer en gelijk, 6 gelijk. En toen miste Arnold Sielstraat perk namens het Jameren. En dat betekent dat Ljout trok het naar de vierde lijst. En daar had het een steend nummer. Dus die zit al mooi in de hele finales. Wat gebeurt er op dit stuit? Op het Sjoekelaan, want op de bijvelden is het clear. Nou, dan willen de velden oprommen. Op het Haardveld wordt één partij keerst op dit stuit. Want de rest moet even wachten. Bitgem Sint-Jabek, dat is wat we zitten te zien. Het is Bitgem dat een speelvastprongnaam had in Sint-Jabek. Sint-Jabek dat ook een wat wisselvallige bondspartij keert. Zonder Bouke Triemstra zelfs. Sil Leijstra de vervanger. Met alle respect voor Sil Leijstra. Maar het is qua opslag natuurlijk krijgt net wat Bouke weer te brengen. Maar hij docht het naar behoren. En nou ja, hij zucht nou hoe er een dikke keersopslaan wordt van zijn opslag. De opslag gewoon aan de andere kant weer even meer bepalend voor het feit dat het nou een skinspeel is van Bitgem. Want op de goede momenten excellent opslagwerk. Dat zeggen we van Tjesse Steenstra. En zo stiert Bitgem weer een speel voor. Wolfjouwer 2 achter de lezer 2 keertsen. Ja, om net helemaal in de problemen te komen. Zo is het Jabek dit botje pakken matten. Sois Bierum, zullen dadelijk dwans in Warken. Maar ja, die ben correct uitkeers. Dus die krijgt even een skofje rest. En Marel Justus komt dadelijk in de krieten hier op het Haardveld. Op het Sjoekelaan in de krieten in Weensum. Ljout had dus het steend nummer. Dat gaat naar de 5e list. En dat treft dan dadelijk. En dan wordt het stadig al interessanter en stadig al leuker, denk ik. En kwalitatief beter. Want de winnaar van Bitgem Sint-Jabek treft dadelijk in de hele finale Ljout. Nou, dan wordt het echt leuk. Maar dan moeten we nog even op wachten. Want voor die tijd hebben we nog 12 hele partij te keertsen. Ondertussen pakt Sint-Jabek het botje of pakt Sint-Jabek het botje net. Nee, ze pakken er de 6-2 vastsprong. Nou, ik zei het al, wil Sint-Jabek wat, dan moet ze dit botje pakken. Ze staan op het randje om de ontsluiting te vinden. Maar Bitgem dat voorlopig nog een speel vast zit. De hele dag live op radio, televisie en internet. Pinkstermandy. De Fietsalversterrentocht. Het is nog 9 minuten voor 12. Jij hebt hier contact met Jan Bauma. Het rajonhaat, het Aargeend rajonhaat van Oudemarem. En ze krijgen een grote succes daar wensen via een appje voor de Omroep-app. En dat app dan FVJ. Nou, dat weet je ook wel genau, Bauma, denk ik. Hè? Corine die appt ik nog. Veel succes William met je 11e tocht der tochten vanuit de stad Breda. En Joker die vreeg nog, kan je er even bijzetten wat de camera stiert die op dat moment uitstuurt. Ja, dat is wat ingewikkeld, Joker. Dat kennen we Joert helaas net. Ik snap die vraag, maar we kennen dat net tajekje. Internationaal is de Fietsalversterrentocht op de blikken. Die krijgt we nog de koerskoeien uit België. En ik neem de België al een fietsnatie, maar dat zou ik ze kennen over Colombia. En zelfs daar is vertegenwoordiging van in Oudemarem. Bij uw verslag, jou, dat is afgeboven. Ja, ik zei het, weet je, de hele tijd tropischer. Want van België en Colombia. En ze zijn al, kennen we het interview in het Spaans dan. Ik ken 2 woorden Spaans en dan hoort het op. So let's do the interview in English, okay? Yes, please. Yeah. So, how are you doing? You're on a bike for kilometers now and hours. Is it fun? It's amazing. It's quite unique. Great atmosphere. People here are just like super fun and everyone outside and giving high fives. It's quite unique. Ja, deze man die zei het is echt een hele unieke atmosfeer. Iedereen jouwt de high fives en het is gewoon echt super gezellig en heel bijzonder. But the one question we all have. How does a Colombian come to Friesland and do the Alversterrentocht? So first this Colombian came to Delft for school. And then he met a local, the little Van Gogh here. And he brought us here for the Elfstedentocht. Yes, very good. So are you thankful that he brought you here? Of course. Super bedankt Jelle. Yeah. Super bedankt Jelle. De Fries in dit spektakel. Er zitten 2 Colombiaan en hier Fries. De Van Gogh onder u, zei het er? Ja, mijn naam is in het Colombiaans of in het Spaans veel te moeilijk. Dus vanaf het begin wie het al Don Vicente. Dat is volle makkelijker voor hen. Dus sindsdien is het Van Gogh.
En waarom tochters toen deze mensen maar eens aan mij fietsen? Nou ja, ik ben zelf ook net meer in Friesland en het is nog steeds een traditie om elke keer mooi terug te komen, 1182 te doen. En ja, om die jongens naar de provincies in te litten, ja, mooi ridden net. En toen bist er mij opgegroeid? Ja, ik ben vanaf mijn sectie altijd beginnen en sindsdien elke keer dienen. En hoe oud bist nou? Ik ben nu 28. Dus de dost hem al 12 hier? Dit is de 13e keer. Allemachtig. Ja. En nou, volgens mij ben ze aardig enthousiast. So there are a couple of kilometers to go. How's your butt doing? My bite is fine. I'm just not feeling my legs anymore, but... Ik denk, ik doe maar even een heel onbeleefde vraag. Even vragen hoe het met de billen is. Maar je zei, mijn billen zijn oké. Ik viel alleen aan mijn voeten net meer. But you are going to make it to the finish? Oh yeah, for sure. They will pull me if I don't. So yeah, it's good. I will. Oké, hij belooft dus dat hij de finish helje zal. En hij zei, de oors dan is van Gogh hier. En die loopt dus wel over de finish. Dus Colombia, all over the place hier. Superleuk. Zo het afgeboven in oude madam. Bicycle, bicycle. Bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. you say bar, I say bite. you say shark. I say him and Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. you say God, Give me a choice. say Lord. I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein, or Superman. All I wanna do is bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my Bicycle races are coming your way. So forget all your duties, oh yeah. Bottom girls, they'll be riding today. So look out for those beauties, oh yeah. On your marks, get set, go! Bicycle race, bicycle race, bicycle race. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my Bicycle, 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 bicycle. I want a bicycle race. You say Coke, I say Kane. you say John, I say Wayne. hot dog. I say Cooler Man. I don't want to be the president of America. You say I Smile, say cheese. Cartier, I say please. income I tax. say Jesus, I don't want to be a candidate for Vietnam or Watergate. 'Cause all I want to do is Bicycle, yeah. bicycle, bicycle. I want to ride my Bicycle, bicycle, Come on. bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. Queen en de Bicycle Race. Haast 2 uur is het. Dadelijk praten we die verder bij verzeild hoe de fietsalve sterrentocht. Maar ik oor de vierde list intussen van de Boenspartij in Frinscher. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op Dij. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Zeg, gebruik jij de app van je bank al? Dat is heel makkelijk en super safe.
Je logt in op de bankapp met je persoonlijke code en doet je bankzaken. Je gegevens worden versleuteld verstuurd en als jij vergeet uit te loggen, doet de app dat zelf. Dus, bankieren met een app, dat is net zo veilig als het web. Meer weten over bankieren met een app? Kijk op veiligbankieren.nl. Met de auto naar de mooiste bestemmingen? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Garantie. Het is ontzettend belangrijk. Bij Belisol begrijpen we dat maar al te goed. Daarom krijgt u bij ons niet alleen de beste kozijnen en deuren, maar ook nog eens 20 jaar garantie. Meer info op belisol.nl. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Amber Brandsen met het NOS-journaal. Bij een grote politieactie afgelopen week zijn ruim 100 mensen aangehouden. De operatie was gericht op bendes rondtrekkende criminelen, vaak uit Oost-Europa. De politie werkte samen met de Belastingdienst en Duitse en Belgische collega's. Op Amsterdam Centraal werden zakkenrollers gearresteerd. In Hoofddorp werden 5 winkeldieven op heterdaad betrapt. En bij controles op snelwegen werden mensen opgepakt voor illegaal wapenbezit. De rondtrekkende criminelen zijn vaak goed georganiseerd. Ze wisselen geregeld van identiteit en kentekens om uit het zicht van de politie te blijven. Een man uit Den Haag die gisteren gewond raakte bij een schietpartij is overleden. Er zijn 2 verdachten aangehouden. Gisteravond vonden agenten de zwaargewonde man van 56 na een schietpartij in een woning. De verdachten, volgens Omroep West een man en een vrouw, zijn in de woning aangehouden. De achtergrond van de schietpartij is nog onduidelijk. Paraguay heeft zijn ambassade in Israël verhuisd van Tel Aviv naar Jeruzalem. Het is het 3e land dat een ambassade opent in Jeruzalem. Vorige week verhuisde de VS zijn diplomatieke post naar de stad. Een paar dagen later volgde Guatemala. De besluiten om de ambassades te verplaatsen en Jeruzalem te erkennen als hoofdstad van Israël zijn omstreden en leiden tot grote woede bij de Palestijnen. Zij zien Oost-Jeruzalem als hoofdstad van een toekomstige Palestijnse staat. De hoorzitting morgen in het Europees Parlement met de topman van Facebook, Mark Zuckerberg, is toch gewoon te volgen voor iedereen via een livestream. Zuckerberg beantwoordt morgen in Brussel vragen over het schandaal rond Cambridge Analytica. Dat bedrijf verkocht gegevens van miljoenen Facebook-gebruikers aan onder meer het campagneteam van president Trump. Facebook wist daarvan. Het weer, veel zon bij 22 tot 26 graden. Later vanmiddag in het zuiden kans op een paar regen- of onweersbuien. Morgen verandert er weinig, ook dan zomers warm met later op de dag kans op een onweersbui. Dit was het NOS Journaal. En Bitgem liep het voor eerst goede zaken te doen in de 4e omloop van de Boonspartij sinds Sint-Jabek. Hoe komt het ermee? Jij staat in de zanddoeren van dit speciale Pinkstermandy-programma van Omroep Friesland. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen? Schat, ik ben thuis. En heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Nature Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras? Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Mats-weken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Mats-weken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je,
Tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel, kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Ik was echt zo geholpen met die kinderwagen. Jij hebt het recht goed te doen. Een tienermoeder helpen bijvoorbeeld. Met wat oude babyspullen geef je tienermoeders een voorsprong. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Bij Plus krijg je nu 50% korting op veel producten. Zoals Bonduel, blikken van 300 tot 400 gram, 50% korting. En Ariel wasmiddel, grootverpakking, 50% korting. Dus 50% als je slimmer bent. Bestel ook op plus.nl. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Pinkstermandy. Jan-Dirk de Haan. Omroep Friesland. 4 minuten door 12 is het. Welkom bij de Sandoeren van het Pinkstermandy-programma van Omroep Friesland. Maar dadelijk waarom naar het keertsen de vierde omloop van de Boenspartij in Frenser. Maar een aardige voorsprong, nota van Bidgemeentepartij sinds Sint-Jabek. Hoe gaat het helemaal verder? We volgen dat vanzelfs. En verder juist dadelijk ik meer over Sansbierum, Sint Warkum en Moirelus, Sint Weensum. Weld had een steend nummer en gaat dus sowieso terug naar de volgende ronde. En vanzelfs de 82e editie van de Fietsalversterrentocht. Een liedje 15.000 deelnemers door het mij. Maar je hoort lekkere temperaturen, maar wel een stevige nat eerste wien. Nou, de marm gaat het dus nog lekker, maar daarna, ja, dan maak je nog haast 50 kilometer. Hoe het gaat, dat volgt hier bij u op de radio. Maar Schenk en ik op Omroep Friesland televisie. En was dat die berucht graag in beeld hebben dat kind, stuur u zijn berucht maar de Omroep-app, zet hem op die telefoon. En rechtsboven klik dan het icoontje om voor het Omroep-berucht. Als je wijze je wel binnenkom en nemen ze mij in de tikker in beeld, zo heet dat dan. En vanzelfs is er ook muziek hier bij Omroep Friesland op de radio. Dit zijn het Charles en Eddie en Would I Lie to You. On every page, a mystery.
not the kind of game I play. I'm telling you, baby, you will never find another girl in this heart of mine. This heart of mine, deep in my heart. Woo! Into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Oh yeah. But you know it's true, girl. There's no one else but you. Would I lie to you, baby? Yeah. Should I lie to you, baby? Into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Oh yeah. But you know it's true, girl. There's no one else but you. So would I lie to you, baby? Yeah. Trust me, baby. De muzikale jipmeling van het zandoeren van dit speciale Pinksterprogramma hier bij Omroep Friesland op radio en televisie kwam van Charles en Eddie en Would I Lie to You. Vanmorgen hebben we de Boenspartij in Friesland begonnen met 50 partouren op de list. Dat is voor een leek, zoals mij altijd dreig te volgen, maar stadig komt er echt tekening in de street en krijgen we wat oersjugge kebels in zijn Heilko, hè? In die, want Bitgem besteedt op een ronde van de hele finale. Ze staan voor met 4 om 1 en Skinner Sais in Sint-Jacob. Het is wel typerend dat die man van Sint-Jacob gaat net een bal inbrengen. Ze kwamen 4 om 1 achter. En toen miste Renze Pieter Heemstra 2 keer het perk. Dat betekent dus Skinner 4. Toen joeg hij de verbijstopslag maar oren tegen Triemster. Maar toen die de bal weer joeg, toen staan ze achter met 4 om 1 en Skinner 2. Toen weer de invaller Silder Leistra die de verbijstopslag nam. Hij valt in van de blessure Bouke Triemstra. En daar kwam een keerts en er kwam nog een keerts. Maar beide keertsen pakte Bitgem. En dan krijgen we een trick-track situatie waar toch een hele lietse keert ontsteert. En Jon had zei dat bij 4 om 1 en Skinner Sais dadelijk het doek valt van Sint-Jacob. Dan pakken ze wel een lietse prijsje. Maar ja, je ging alleen maar voor de haatprijs zelf. Want ze won de seizoensiepening in Weiden, die afdelingspartij, zeg maar. Dat die epening van het keertseizoen. En ja, het keertseizoen. En dat wie net zo goed nou joet. Maar alle partijen die ze al krijg won of krijg net vanzelf. Nou krijg net of dik net. Want ze houden er echt helemaal niks van. Het houdt een keer op het geluk. Makken, ja, won ze dan wel maar 4 om 1 en 6 2, maar dat weer komt dat maken een soort opslagflaters maken. Nee, de ondacht van politie gaat haast al naar de partij en de Jonken. Want ja, Workum is de smaakmaker vanzelf. Ze zijn dwanders in Saisbjerm. Het eerste bootje is voor Saisbjerm. Maar nou de 6 2 voor Workum. Dus de kans op eerste leek. Die is Seinstra. Hij slaagt de bal doorheen. Hij die tijdens het slaan haast de wand al uit. Want hij zegt, dat is een koekje van mij. Die veeg ik doorheen. Zo pakt hij de laatste punten van Bitgem. 4 om 1 en Skinner Sais. Aanstaan krijgen we denk ik op papier een hele mooie hele finale. Leoutje en Bitgem. Op de vierde list ben dus nog wandel Saisbjerm in Workum. Waarbij de kans op eerste leek heel groot is. En die is er nou. Droog een boetenslag. En de oorpartij op die vierde list is nog tussen het parcours van Marelusses en Weesem. Waarbij Weesem het eerste boordje en een Skinner Fjouw vastsprong heeft. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Onderwijs ik maar de fietsalversterentocht. Ja, die fietsers die binden nog lang net een heel protte. Die zullen nog wel kilometers en kilometers matten. Maar we volgen het hier bij Omroep Friesland op de radio ontjoen alvoeren. Dus Joen ik in de Joen van Friesland bij Wim Brons op de radio. Had de radio on en juist alle ins en outs. Uw verslagjouwer is dadelijk de Bouke Deelstra. Die gaat naar Bolzot om daar alle deelnemers binnen te herinneren. Maar Safie ben heel soort nog net. Want we zijn al in Driels. Maar uw verslagjouwer Timo Jepkema. Timo, ik denk dat het daar nou nog echt smoor en de smoordrok is in Driels, of net? Smoordrok. Zet de televisie er maar even bij on. Everybody dance. Nou, daar hebben deze fietsers geen tijd voor, Jan Durkjer. Maar het is een beetje als een knipperlucht. Want het kan niks anders zijn dat het hier heel leeg en heel stil is. Nou ja, net de meesten die hier omheen staan. Maar dat had er een beetje met de kraai, met de bregen, hè? Henk Koopstra, op een rayon had. Als die bregen open gaat, dan is hier een heel leeg. Ja, dan kunnen we de klopt even voetwerkje. En dan kan de stempelaars even bijkomen. En dat is het mooie van die bregen. Anders hebben ze de hele dag staan. En ook als ze even een slukje drinken nemen met warme waar. Ja. Dat is ideaal dat, joh. Al meer als 20 hier vrijwilliger west. Je bent een verkeersregelde west. Je bent een stempelde west. Als 6 jaar lang rayon had. Wat win jou blij tussen weken? Want om tol voeren, vreet een beetje, kreeg jou bericht dat... De Stadslaan in Driels kleer weer. Oh. Ik heb een week zo wat aan het mailen en aan het telefoneren best.
Ik hoor dat ding erin. Want ooit moesten we door de Nijbouw heen, al die Haagse bochten en al die auto's. Ik zei, ik wil hem erin. En het weer tolle voeren vreten met je. De opzichter en uitvoerder weer erbij. Dank aan de gemeente, alle meewerking gewoon. En de hekken met de voethellen en de laan weer open. Och, wat ben je een blieter hier in Drils. Want nou wat is het een mooi gezicht, hè. Het is een beetje druk natuurlijk. Hoeveel stempelers? Ik heb 4 stempelaars. Ja. Normaal 5. Maar 1 van de stempelaars is nog verkeersregel worden. Oké. En dan hebben we de stadsomroeper, dat is een icoon voor Drilst. Ja. En die wil zo graag stempelen, want die man die komt nou 100 keer in de oren op een foto en dat vindt hij prachtig. Ja. Nou, dat zijn mooie dingen. Nou. Ja, natuurlijk, dat kan ik me voorstellen. Je hebt er maar druk mee, gaat alles goed? Dat is natuurlijk even de vraag. Ik zie een EHBO-post. Het is je druk, meestal staan dicht op elkaar. Gaat alles goed? Alles gaat 100%. Ja. En we hebben het leuke erbij dit jaar, Drils staan 150 jaar stadsrechten. Ja. Hebben we erbij. Ja. Dus we hebben de molen erbij, het nieuwe museum erbij. Nou, zulke dingen. En dat is juist een publiek wel, dit ben hier al die mensen. Ja, ik zie het. En een podium maakt mij mooi, dat logo, wat ziet erop? 750 jaar en onder ons dit stadsrechten. Och, heerlijk. Ja, het ziet er mooi uit. Ja. Dus Lokweeske trouwens dan, maar die stadsrechten, Drils. Tegen dank van jouw reactie van nou. Ik zal even jaren hoe het met de fietsers gaat. Als we nog even de fietsen zien. Meneer? De stempel zit er weer op. Hij zit erop. Ja. Hoeveel gaat het nu? Mag ik even bij u op het klokje kijken? Wil je niet weten. Hij heeft al stilgestaan. Oké. Ik mis 10 kilometer. U mist 10 kilometer? Hoe kwam dat dan? Weet ik niet. Techniek. Ja, nou kan gebeuren natuurlijk. Ja. Maar hoe gaat het? Ik ben wel een beetje zwart gekleed. Ik kan me voorstellen dat het warm is. Veel wind. Veel wind, oké. Ja. Dus gaan we nou genieten. Wind mee. Ja, nee, natuurlijk. Dat snap ik. Ja. Nou, heel veel succes zou ik zeggen. Nog even verder jaren, hoe het de meesten vergiet. Even richting het stempel hier en daar. Als ik de berichten een beetje volg hier, mat ik Simone onderwijs wezen naar Drils op de tandem. Gaat het een beetje met stempelen? Gaat het een beetje goed met stempelen? Niet hartstikke best. Ja, hè? Ja. Je had er een mooi tafeltje bij. Ja, want anders dan krijg je last van de schouders. Ja, hè? ik snap het. Ja, ik snap het. Even stempelen tussendoor. Ja. Helemaal goed. Hij staat er weer op, meneer. Nee. Ja, je zet de duidelijke stempels. Ik zie het wel. Blijf maar de stempel. Prachtig ding. Ja. Hoe gaat hij? Ja, zwaar tot nu toe. Zwaar? Maar wel goed te doen. Derde keer, dus gaat zeker goed komen. Oké. Ik ben Vlaming. Kijk, nog een Vlaming. Nou, er zijn heel veel Belgen onderweg, meneer. We moeten ons lesje combineren, hè? Ja, ik snap het. Wij moeten leren fietsen in Friesland. Ja. Nou, ik zo zei ze, drokte hier in Drils, Jan Dirk. Maar het vergiet ze nog al te best. Het vergiet ze al te best. Het is een dorp, het is een borstskip of een streek. En toen was het net een mal, want hij eerst een lange preek. Dest hoi zoals in de winkel, op rekken ja is best. Kom maar te betalen, want ook komst uit een goed nest. En ook kist er lekker zeuren, maar een oordeel krijgt als mem. Omdat elke niet wil wat het beter ekkoer zeuren kan. Maar wat is het erg gezellig, want ook is er elke niet. Hier een praatje, daar een pilsje, het huiswerk in aan dien. En als het ouderwets dan lekker, was je al in de keet. Lekker soep en wat blauwe, interesseert het niet een reet. En dan giest ik op vakantie, maar die maten ieder hier. Lekker soepen op de Schelling, oh de weekendje nooit skier. En dan haast nog alle tijd, dus gezellig is waarop. Lekker hing je in die ploegje, want dat viel toch top. Skiel, zit het oostwaan, in de lok dat roept die tap. Maar dan haast het nog net terug, letter is het sap. Dus hij groeist op in die ploegje, ach wat is het er vertrouwd. En ze nou en anders winkel je en nu het eten geen heel jout. En dan mast ik maar eens trouwen, want dat wordt dan ekker stier. Mooie famke uit de boeren, en nog wat ben blier. Mooi een prachtig vrijsteend huisje, even verder op de streek. Mooi een hagen en wat blonkers op een mooie groene bleek. Soms begist te prakaseren, heb ik soms wat mist. In die eigen liedse dwarke, des to alle mensen kist.
De een leeft aan zijn leven, het viel voor hem vertrouwd. En oor beknipt de straten en wordt zoks te benauwd. Hij wordt Fries gemutens, maar hoe vier hij ook springt. Zijn Frieske bloed zo broertje als hij aan Friesland denkt. Het is zelfs van Boudewijn de Groot, maar dit is de Frieske uitviering van Jan Nota. Dit weer onder us. 20 minuten oer 12 is het. We hebben het over de fietsalverstertocht en over de Boomspartij. En er is al hier een bijzondere deelnemer om de fietsalverstertocht. Dat is uw eigen verslagjouwer. Dat is Simone Scheffer. Zij fietst deze keer op een tandem. Maar zomaar voorop, dat is een beetje de locomotief. Ze had jij er zijn van ik hoe kwalijk wat het was. Maar vlak haar net uit hier, want ze doet ik sa eventjes een HT-race er even bij. En dit doet ze er even bij. Hast al het nodige belibben, Joert, Simone. Maar door best in Driels aankwam. En dus hebben we even gelegenheid om bij te praten. Hoe gaat het, Marie? Vertel. Ja. Nou, wij hebben in Bolzet een heerlijke bord met macaroni aan. En even bijdronken, want dat verneem ik heel bot. Dat als het net genoeg drinkt, dan krijg je last van. Dan word je slapper en dan krijg je last van de warmte. Wat ik verneem is dat zodra je een stad of een dorp in komt, dan wordt het zo ongelooflijke heat. Dat je denkt, ik wil je waaien. Ik wil weer die Frieske grijden in. Dat platteland, dat het weer een beetje waait. Dus, maar verder gaat het echt vlenend en echt, Jan Dirk, wij hopen om die uitsturing wel te halen. Want het gaat nou wel aardig goed. En ik wil even graag Ronald erin even maar met mij. Want ik wil even mijn maat, Hein Kuiken, hij is wethouder en hij heeft altijd grote praatjes. En hij doet nou voor de eerste keer de Alversterrentocht. Hein, hoe gaat het? Nou, op het zitvlak na gaat het allemaal wel best, denk ik. Ja? Ja? Ja. Hij is goed getraind, hè? Ik heb wel een paar rondjes fiets, ja, maar wat kleiner, hè? De Veranige heen is. Dus... Nou zei Jan Dirk dat Battelen het werk doet, maar Dook is toch wel vertellen dat ik echt wel terugwerkje? Nou, ik vond me de fiets wel aardig met, maar ik zie die ook wel heel veel met die telefoon. Nou, daar mag je het dan maar van hebben van je fietsmaten. Maar echt Jan Dirk, het is prachtig waar. Het zit al je mooi. We hebben natuurlijk wel een domper, dat merk je wel. En ik echt nooit dat ongeluk van Willem, onze fietsmaat, zeggen we daarna achter elkaar mensen aan de kant zitten. Dat het misschien nog wel wat slimmer maar weer. Dus het bleef een toch wel iets wat riskant verhaal. En zeker maar die warmte, dat verneem je. Je concentratie wordt minder als je net genoeg drinkt. Dus ik hoop je dat overal wel genoeg van die drinkposten binnen. Ja. Begint je nou wat druk te worden? Zo. Hey Simone, en ik wil nog heel graag even wat on die locomotief vragen. Kist eventjes het locomotiefje die zo'n Battelen erbij pakken? Want ik ben wel benieuwd hoe het met hem is. Ja, Battelen is nou de route uitstippeling. Want die moet de route in de gaten houden. Woest ook wat om hem vreeg, Jan Dirk? Nou, hij jet het net echt. Maar ik wil gewoon echt even serieus weten. Vreeg je hem dat eventjes van hoe het met hem is. Battelen, hoe is het met hij? Ja, best. Ja. Nog 82 kilometer voor de Wien, dus dat met een makje wezen. Het gaat best met hem, zei er. En hij kan echt stoempen, Jan Dirk. Dat kun je echt wel vernemen dat hij goed traint heeft. Ik heb wel aardig wat traint en ik heb in die een HT in de skonken zitten steeds maar doe het zitvlak al aardig op het onderkriegen. Dus dan was net weten hoe dat nou viel. Nou, ik ken de Narieren en daar let ik het dan maar eventjes bij. Hey, een protte succes weer onderwijs naar de rest op wijn naar Sleert. En dan komt ze zelfs in Oude Maddem. Ja. En in Oude Maddem, daar staat een volgende persoon van Omroep Friesland die maar Ierpenjerms op te wachten zien. En dat is Afke Boven. Ja, Afke kist er nou steen gaan om te zien dat Simone er komt. Maar dat wordt nog oeren, ben ik bang. Wat zult wel binnenkomen? Nou, heel verskaten. Meestal krijgt hij mij een beer op een helm en GoPro's natuurlijk op de helm. Maar we zijn nou echt op een plek waar het in je nou kalmte is. Hier ga ik even naast de man zitten. Wat zit jou hier lekker? Ja, heerlijk. Ja, even lekker naar de muziek luisteren en even een beetje bijkomen. In de zinnen? En lekker in het zintje, ja, geweldig. Jo, toch een oude marm is het plak om even nu te rusten. Ja, ik doe ook vaker even samen wat in gas zit en een beetje om je heen zien. Waarom hier? Nou, een heel gezellig plakje hier. Mooi muziek erbij en al je mensen die lekker even ontspannen. Ja. Dus dat is geweldig om te zien. Dan rennen we even naar de volgende taal, dank u wel. Want hier zitten ook een paar mensen van Hoes. Goeiedag.
Nou, heb ik al begrepen, dit is net jouw huis, maar je hebt je wel een daaldersplakje. Ja, wij zitten hier al jaren. We zitten voorheen altijd daar op een boot. En nu ben we van Peren hierheen gegaan. Nou, het is hier altijd zo gezellig, het is schitterend mooi. Nou weet je dat van de week is Prins Harry in Engeland trouwd. Ja. Daar wie een meisje die heeft €5.000 betalen voor een plakje bij gewoon in de tuin. Hoeveel moest jou betalen voor dit plakje? Nou, wij hoeven niks te betalen, maar we hebben het wel even om hun dag. We hebben hier eerst even eten en doen we weer zitten gewoon. En als ik ervan betaling moet, doe ik het net. Oh, dus zo'n mooi plakje snoer ik me net. Oh jawel, maar dat vind ik net leuk. En is dat jouw vrouw, hè? Dat is mijn vrouw. En wij hebben 16 keer hebben wij deze dag dingen. Ik vind wel dat er wat afstand tussen je mis, letterlijk. Ze zit wel 2 meter verderop, dat kent toch net? Dat is dan helemaal net romantisch? Nee, maar die tijd hebben wij al gehad. Oh, is dat zo? Ja. Ik ben zelf een liefhebber van voetbal. En dan ben ik al lang blij dat ze de laatste paar wedstrijden mooi meegiet. Oh, dat doet ze wel? Ja, dat doet ze nou wel, want ze vindt het speeltje nou ook wel mooi. Nou, dat heb je goed van elkaar. Ik zal dus even bij haar hefje. Ik zei, die hebben het dus wel wat afstand tussen je en die 2 meter. Vind je dat een hele eind? Nou, in dit geval dacht ik, ach, ik smoek naast me komen, maar joh, zitten je wel lekker in het skaat, daar gaat het om, hè? Het gaat altijd op. Ja. En je zijn krijgt al, Timmy, stiekem, wie past hier echt wat op de fietsen? Hoe gaat dat hier? Nou ja, ze zet ze in de hel en die man zei, je verkoopt hem direct niet. Ik zei, nee, dat ook niet. Nou ja, het ben wat jaren fietsen, dus als je nou wat neder gaat, dan zoek het er ze. Ik geloof net dat ze hier wel direct meenemen. Dat ze wel wat mooi vallen. Nou, je moet hier nog maar even lekker zitten te geren. Ja? Dank u wel. Oké, ja. Heerlijk, hier in het skaat, in Oudemarm. En hier in de radiostudio, ja, daar valt het maar de warmte wel een beetje. Ik had het idee dat dus nieuwslezer van dadelijk Jacob Stelwagen er nog wat zien kan. Zo. Hey, ga je mee naar het strand? Ja, goed idee. Ga je mee een dagje shoppen? Ja, leuk. Ga je mee naar de... alweer. Met Dalvoordeel reis je met 40% korting buiten de spits. En een abonnement kost nu maar €29. Dat heb je er al uit met 3 keer een dagje uit. Kijk op ns.nl/dalvoordeel. Ja, wat maakt Profiel de fietsspecialist? Nou, als je een e-bike met 5 jaar garantiepakket koopt, krijg je raadt het al, 5 jaar garantie op accu, motor en display. Profiel, de fietsspecialist. Daar mag je meer van verwachten. Go, go, go naar T-Mobile voor superscherpe deals op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week een SIM-only abonnement met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en DU, inclusief mobiel voordeel vanaf €17,50 per maand. Check alle voorwaarden op t-mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Saskia's reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. De lage rente. Ja, op een gegeven moment dacht ik lijk wel gek nu met die lage rente. Ja, als ik echt vermogen wil opbouwen, dan moet ik iets anders gaan doen. Dus ik ging op zoek naar een bank die me zou kunnen helpen daarmee. En zo kwam ik bij Hof Horneman terecht. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Voor onze gasten is het lekkere zachte douchen. Dat vind ik heerlijk. Dus eigenlijk haast een beetje het idee als een film op hoed. Zoveel scheelt het wel. Nou, van mezelf is toch echt het skiermeidje volle prettiger. Ja. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Jan van Phonehouse Drachten. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij.
Het is jouw vertrein in het speciale Pinksterprogramma van Omroep Friesland. Notiet voor de haatpunten uit het nieuws. Jacob Stelwagen. De politie Noord-Nederland had juist een 63-jarige politiemeiwerker uit het district Friesland boete in functie gesteld. Aanleiding is een chatcontact dat een die eerder plak vond tussen de politiemeiwerker en een, naar alle gedachten, minderjarige famke. Dat contact kwam te staan via een datingsite Boetenwerktijd. De afdeling Veiligheid, Integriteit en Klachten van de politie toch onderzoek. In afwachting van de uitkomsten daarvan is de man boete in functie gesteld en mij geen politiegebouw of politiesysteem meer in. Een bedrijf die hier besteedt voor een soort mensen is het benamelijk een archivage. Maar voor het rioolhaard van de Kuier-Alversterrentocht in Drielsnet, nee, de fiets-Alversterrentocht natuurlijk, eindelijk is het wel een uitkomst. Die bedrijven daar nog niet, Mat. Ja, dan kunnen we de klopt even voortwerken en dan kunnen de stempelaars even bijkomen. En dat is het mooie van die bedrijven. Anders hebben ze de hele dag staan zitten. En ook als ze even een slukje drinken nemen met warme waar. Ja. Dat is ideaal dat, joh. He? Ja, en Dokkum is stadig opbrutsen, zoals we zijn in het noorden van Friesland. Dat betekent dat het zittenpunt van de fiets-Alversterrentocht meer en meer in het zuiden van de provincie leidt. In Gaasterland, Biggelix. In Oudemarm winnen ze er al op tijd heel nog kleer voor, maar de fietsers kwamen ondanks de mooie omstandigheden toch wat letter als verwachten. Het komt wat rustig op gang al hier. Wij zijn wend dat ze je krijgt van jou van binnen. En het weer nou echt jou van West. Wij hebben er wel zin in, dus kom maar. Minutske, wie met de keertjes Mattenbergs, maar Jacob Wassenaar en Hendrik Koostra, een van de gutte favorieten op de Boomspartij in Frencher. En Minutske zorgen voor een daverende verrassing. Maar net het soort verrassing dat ze op zitten te wachten. In de tredde omloop wie Warkum te sterk een parcours dat ijs net in je serieus rekening mee houden in het voor. Warkum wint met 4-4 in kindersijs van Minutske. Maar tank van de Warkumers in de richting van Mattenbergs. Maar die in het beslissende is treien opslag missen zie je. De laatste klap vol via Jan Hospes die daarvoor de keert wist te retoneren. De grote verrassing van deze 114e Boomspartij is daar. Een van de kanshavers Minutske keert hem eigenlijk zelfs uit in Warkum. Maar de toch de Warkum is iets te kwart mee. Goed in jongens, terug naar de prijzen. Volop zin in Utrecht, gratis 24. Er ziet een matig wind uit het eerste of het not eerste. Nu is het nog zo'n 20 graden. Morgen zinnen, dan is het 23 graden. De dagen daarna bloedt het warm. Mijn zinnen. Dank u wel, Jacob, voor het laatste nieuws uit Friesland. Worst meer weten hoe dat laatste nieuws je dan op omroepfriesland.nl of de app van Omroep Friesland. En als dat toch in die app zit, stuur eens even een berichtje. Het komt ook nog mooi in beeld en wij kunnen het voorlezen. Kies die vriend of vriendinnen succes wensen, die heid, die zoon, is het maar, voor de fiets-Alversterrentocht. Dus stuur even een berichtje. Dat kind terug rechtsboven op het icoontje van het berichtje te klikken. Op de Omroep-app dus. Stel, je loopt met krachtige pas over de Champs-Élysées. En dan valt je oog op een paar schoenen dat speciaal voor jouw voeten gemaakt lijkt. Je kan het zachte leer al voelen en de bewonderende blikken al zien. Vastbesloten ga je naar binnen en dan zie je het prijskaartje en weet je weer, stijlvol en voordelig gaan niet samen. Of toch? De Fiat 500 Jong heeft een unieke prijs. Koop vanaf €13.745 of private lease vanaf €199 per maand op basis van 60 maanden en 7500 kilometer per jaar. Kijk op Fiat.nl. Diergaarde Blijdorp? Ja, met Joke van de Zonnebloem. Kunnen wij vanmiddag jullie tijgers lenen? Dan gaan we even langs bij Annie in Schiedam. Die heeft ze al zo lang niet gezien. Sorry? Annie wil graag naar de dierentuin. En dat wordt lastig met haar fysieke beperking. Maar als de tijgers niet naar Annie komen, gaan wij met Annie naar de tijgers. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. Het hele jaar door kamperen? Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiter.
Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Jan-Dirk de Haan. Pinkstermandy. Omroep Friesland. De buls aan en op zandpad tussen Slien en hem. En als ik dadelijk in mijn dip ben, dan fiets ik door. Dan zeggen we samen, ga ik een Feyenoord aan. Bij Amsterdam met aan het Donderskanaal. En als ik dadelijk dan de kous zoek, dan fiets ik door. Want ik wil alweer, ik wil alles zien. De laatste mooie dag van het jaar misschien. Alhoewel het met de winter dan donders mooi kan wezen. Ik wil alweer de deur naar weten vind. Maar achteraf het veld, dat maakt graag weer. Eigenlijk zo vies en dat weet niet slim. Dan giet het als vanzelf. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik heb de band vol met vins. Ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Het buls aan en op zandpad langs de Duitse grens. Ik denk dadelijk in de kiep, ga in het buitenland. De gruppen over op mijn Schunningsdorf. Ik sta hier te kijken bij Nieuwkom. En ik sta hier in de denk van zak nou doen, links of rechtdoor. Want ik wil alweer naar de hemel en meer. Ik kan het hek niet nodig, want ik ken het hier. Als ik dadelijk op mijn sloot, dan ben ik weer terug in Nederland. Ik wil alweer naar de Bagenpaas. Dat gezien heb ik Noord en het Oosterse bos. Eigenlijk zo vies en dat weet niet slim. Dan ging het als vanzelf. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik heb de band vol met vins. Nee, ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Ik over bij het Oosterveld, over school bij de korte bij de Honeywell. En dan rechtdoor tot de bruggen van Oranje-Duif. Een stukje blauwe zwiek en dan de Herendiek. En achter zoals de bars en de toren zie. Dan fiets ik door, want het weet niet slim. Dat giet vandaag van zuiden. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik heb de band vol met wind. Nee, ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Oh, wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik heb de band vol met wind. Nee, ik heb ja niks te klagen. Wie dat mij was, wie dat mij was. Wie dat mij was vandaag. Ik zal al zeggen, ja het mag wel zo. Een uitsturing hoe de fietsalversterentocht zo net compleet was, dat je deze plaat net draait hebben. Skik en op fietsen, je zo'n 90. Ja, de zware Warkum toch voor een behoorlijke verrassing. Toch het goede dwand zijn minutkeer er eigenlijk handel uit te slaan. Dat hij het hebben over de Boomspartij. Dus is de vraag, zou Bierum Warkum Geert van Tunen, dan denk je, zou Bierum nou Warkum verslaan? Of is dat net zo makkelijk?
Nou, dat is nog net zo makkelijk, want Sijs-Bierum had de hand meer dan vol aan Warkum. Het is precies een liekwicht. We zitten heel bij de partij. Het is strijd eerst een gelijk. Het wordt nou eens keer 12 van Warkum. Omdat Johannes van der Veen weer rust een keer het perk mis. Dat is toch een matig werk van die opslagen aan de kant van Sijs-Bierum. Hij helpt er maar de Warkum is ook wel wat. Maar je zit ook een beetje te denken van ja, hoe lang houden ze het vol, die jongens van Warkum? Albert Rijnsma, Hendrik Jan van der Velde, Jan Hospes. Ik heb het al vaker zijn. Hospes en Van der Velde, daar binnen vanzelfs wel. Ze gerenommeerde keertjes, ze zijn goede sportmeisjes, ze zijn fit, ze zorgen er goed uit, ze zijn te zwier, ze zijn laat ik zeggen, keertjes en ieren en zienen. Ja, en had je dan net tot de top behoren, maar op zo'n manier toch door die list heen gaan en voor verrassingen weer te zwaar gaan. En de conditie is oké. Niet lang volhouden. En dat is eigenlijk wat er aan de hand is. Want ja, je moet het gewoon nemen dat de 12 Warpen, Mike Kees van der Schoot, Pieter van der Schoot en Johannes van der Veen een beter parcours is. Maar dat moet je dan op het veld wel snel letten. En met name de opslag, dat jekkert aan alle kanten. En zo bleef het parcours van Warkum keurig in het spoor. Sterker nog, zit 2 puntjes voor. 3 eerst een gelijk en een skinner 2. Ja, en de orenpartij is ik spanning nog op die vierde list tussen het parcours van Warber Bleeuw. Nou, de Bleeuw is ik Marie Lussers, maar Auke Boomsma, Gerda Hein Wietsma en Jelly Stiemsma. Want ze kwamen maar skinner 3 eerst naar achter. Jim Weensje, maar 2 betoefd keertjes Robert Groverstein, Johannes Boersma en de haatklosser even Pieter Tolsma. Die skinner 3 eerst, ja, dat denk je van, nou, Weensje rent het rog. Het is nog een keer die van Marie Lussers, wat je het al vaker verrast heeft. Maar nou verrassen ze weer. Maar ik weer in positieve zin, ze komen waarom. En met 3 en 6 liek is het een kweerlagbal van even Pieter Tolsma. Dat shut die 3 met 2. Dat beschuurt dus gewoon de oorsluiting. Dat het lendig. Ze heb ik alweer een 4-2 in punten voorsprong. Achterin nou bij Jellian Stiemsma. En Giddy keert ze bij. Nee, Johannes Boersma, hij stoot naar voren. Hij pakt die bal verkeerd op. Zo wordt het fjouwe gelijk in dit eerst. En, maar de man die de dubbelfunctie heeft, mij verbeest op. En achterin de jongste van het stel, even Pieter Tolsma. Hij maakt beziekje om de size van zijn parcours weer aan de Telegraaf te krijgen. Want die tweede keer is ik al wel aardig dik. Dus daar heeft hij wel stiepen van. Op het zoekland waar het publiek toch eenmaal machtig om opkomen is. En het aardig giet is. Net een beetje in de leiders is, maar dus de meeste mensen die ik wil een skaatplaatje, maar dat is net overal te vinden vanzelf. En de zinnebril en de zinnepetten die binnen al staan gewoon in de oerhoorn. En je ziet al dat de keertjes het meer beginnen te drinken. Zoals nou Warkum dat ook, dat jouwt er rond dan even Pieter Tolsma. En brengt hij een plotte bal en dat hij nog zelf keert voor de keert. Doet hij helemaal dubbel goed werk. Zo komt zijn parcours, wees hem dus voor met 3 met 2 en 6 fjouwer in dit eerst. Pinkstermanie. De hele dag live op radio, televisie en internet. De Fiets Alversterrentocht. En als het mooie smaasje is op televisie, ja, radio luister ik ken vanzelf gewoon bij omschreeuw het vaardij. En dat doe ik dan ook maar eventjes, want ik zag hier op televisie. Het scherm zat ik dat hier van me hebben in de radiostudio. Dan zag ik echt, ja, ik weet het Frieske Wutse hut net. Zonovergoten beelden van oude madem. Die het bij ons binnenkomen. Daar is ik verslaghouder, dat is Afke boven. Afke midden tussen de fietsers op dit stuit. Dan gaan ze er al een aardig aan op zitten. Dan hoeven ze nog maar 50 kilometer. Zullen ze al wat in de winning mood wezen dan? Dat is een hele goede vraag. Ik vreeg het even aan deze jongen hier. Oh, die had er helemaal geen zin in. Dat is nou echt wel. Ben je al wat in de winning mood? Uiteraard. Tuurlijk. Ja, en hoe komt dat naar Boppen dan? Hoe komt er naar boven? Boppen, dat is... Oh, ja, afgeboppen. Dat is eigenlijk afzien gewoon, eigenlijk is het. Is dat echt zo? Voor mij wel, ja. Waarom? Getraind, hè? Ik heb niet veel getraind. Oké. Maar dan zit je op de fiets en dan is het afzien. Wat speelt er dan in je hollen? Ja. Wat denk je dan hoor? Ik kom er wel, denk ik dan. Jij denkt niet van waar ben ik in vredesnaam aan begonnen? Nee, dat denk ik niet. Ik ga lekker verder. Ja, nou wil ik hem. Hoi. Hoi. Hoe is het? Ja, best. Ja? Jazeker. Dan vreeg ik aan deze man, ik ben eigenlijk een beetje op zoek naar de filosofische gedachten. Wat komt er in je hollen op als je aan het fietsen binnen? Dat is een lastige niet. Ja, komt er wel wat op? Het mooie van Friesland, hè. Het mooie van Friesland. Alles wat er omheen is, de meren en de sedieken, de mooie natuur, alles om je heen. Het is een geweldige happening allemaal. En dan vregens in de studio krijg ben je wat in de winning mood er. Ben je al wat in de winning mood? Ja, helemaal. Hoe ga je al aan die finish hoor? Ja, fantastisch. Het is een prachtig mooie tocht. Beetje wind. Het is een mooie tocht voor elke niet een mooi water bij. Gaan ze met de handen in de lucht daar door die streep? Juist, daar over voor. Goed zo, nou zet hem op. Ja, volgende. Best al een beetje in de winning mood? Winning mood? Ja, de winning mood. Vol gas voor de finish.
Ja, nog hoeveel kilometer is het nog? Genoeg. Ja, dat denk ik ook. Nou, uitrijden, dat is het doel. Niks winnen, uitrijden. Maar het gaat nog wel. Ja, dat nog wel. Valt het tegen? Nee, dat eigenlijk ook weer niet. Maar het is de eerste keer dat ik hem rijd. Dus, En de laatste? Nee, dat ook niet. Goed zo, dat horen we graag. Nou, zet hem op. Volgende. Hoe is het? Heel goed, heel goed. Ja hoor, lekker weer hè. En zag je de finishlijn daar al aan de horizon? Nog een kilometer 45 geloof ik, dus gaat lukken. Ja, je zit er net in op. Ja, gaat lukken joh. Prima. Pak je er nog bij? Tuurlijk, doen we even toch. Mooie tocht? Hele mooie tocht, ja. Goed zo. Zet hem op. 13e keer, dus ik ken hem zo langzamerhand. Top. Nou, we pakken er nog in. Hoor je, nou, je zal hier hebben we een vrouw, want ik kom een prutte mandje. Hoi. Hoi. Hoe gaat het? Goed. Ja? Ja, zeker. De vraag uit de studio krijgt. Ben ze in de winning mood in Oudemarm? Ja, zeker weten. Wanneer je dat wel? Het komt goed. Hoe vaak hast je hem al fietst? Dit is mijn 9e keer. Ah, dus du bent wel trained? Jawel, maar hij is de 30ste keer, dus jubileum. En wat ben je hem van elkaar? Hij en dochter. Is het nou echt heel bijzonder samen dit met de dochter te doen? Ja, zeker weten, ja. Want zij doet al het kapwerk, dan is dat wel goed. Nou. Oh, dit is heel goed regelen. Binnen dat de afspraken? Ja, precies. Het jonge ding mij voorop, want hij had ze nou nog even wat Udewien neder. Dat is ik de grootste, dus dan moet dat ik... Oh, nou deze excuses heb ik nog nooit gehad. Zie is de grootste. Nou, ik zou even de rol wisselen, ja, die weer. Nou, zie is de grootste hier. Potverdorie, wat een slap excuus van deze heid. Ja, dat is het Jan Durk. Ik ja het, ja. Maar slappe excuses, kind toch excuses zijn. Take a seat, right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle, baby. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Oh, take a step back for a minute into the kitchen, floors are wet and taps are still running, dishes are broken. How did we get into this mess? Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Looking at you, I can't lie. Just pouring out admission, regardless of my objection. Oh, and it's not about my pride. I need you on my skin, just come over, pull me in, just. Oh, baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle, no, baby. Why don't you just meet me in the middle?
Jets. Maar de countryzangeres Maren Morris en Gray, dit weer The Middle. 10 minuten voor trein is het. Dus verslagjouwer Simone Scheffer fietst die het mij. De 24ste keer docht ze mij. Maar onderwijs had ze al de nederige pech gewoon. Als het van de morgen net jet hast, vertel ik het nog eventjes. Een van haar fietsvrienden die gong hut onderuit, hoe hij een appel voor het gooien. Zo hij slingeren en bedaren samen de holle op het asfalt. Hij kon net verder, had nog wel een eindje fiets, maar is in bols het achterbleun. Krijgt hij de hoed Simone in Driels aankwam. En toen ziet de fleur er weer behoorlijk in. Maar Simone, dat fleurige zin, hoe is dat op dit staat? Nou, dat zin is toch wel een stukje minder weer, Jan Durk. Want het is blijkbaar net als die. Ik heb 24 keer de Alversterrentocht fietst. Nog nooit een lekker baan aan. En nou heb ik zelf net een lekker baan. Maar mijn fietsmaat, Hein, die het zo makkelijk vond eigenlijk, die heeft nou voor de tweede keer een lekker baan. Dus nou staan we in Jutriep, werd te wachten op de serviceauto. Ik want die fiets, waar is de fiets? Oh, die had hij daar. Die stiet daar en Hein die stiet helemaal desillusioneerd. Voor mensen die meisjes joggen, daar is er. Hij paalt als een stekker. Maar ja, Jan Durk, wij wien sa in de fleur en wij dachten echt van wij komen wel voor die uitsturing. Hoe laat begint die eigenlijk? Ja, die begint om 20:06 dus. Maar ik zit daar wel, ik zeg ik maar op televisie en ik zit daar een ploegje meesten zitten. Kan die daar net helpen? Komen die net heel gauw maar naar je baan aanzetten? Ja, waar is het voor? Dat vind ik mooi. Nou, ze willen mij van alles helpen. Ze willen mij bier aan, chips, nootjes, maar naar je banden hebben ze net. Nee. Maar dit is wel een beetje het beeld, Jan Durk, wat wij salons de route hebben. Want dat is natuurlijk het mooie, maar dat mooie waar. Overal zitten mensen en die juichen je daar. Leuk, zo'n Alversterrentocht? Ik vind het geweldig. Ja? Jazeker. Ja? Lekker bier drinken? Hebben we elke keer een feestje. Elke keer een feestje. En nou is het feest alleen nog maar mooier. Want mensen zitten hier manmachtig aan de kant. En dat maakt het zeker dat tweede rondje van de Alversterrentocht zo leuk. Ik ben nou natuurlijk overal aan het vinden. Maar ja, het is ja, ik liet het beeld nog even zien van daar komt de serviceauto aan. Nou Jan Durk, de serviceauto komt er aan en de eerste keer dat zou weer, toen reed hij zo voorbij. Fietsers voorbij. Toen ging het heel snel. Ja. Nou. Nee, toen hier ze samen de baan erop. Oh nee, het is net de serviceauto, het is de Rede Cruis. Oh. Nou ja, die hebben we van de morgen al bij de Einhorn. Ja. Dus nou. wij maken hier het wel wat Blied maar in de Mosk in dit geval. Het is wat. Simone, ik wens je die sterkte en ik doe hierbij een oproep. Maar de vlaggen wappert. Ik zeg hem wapperen op televisie, maar ik doe hierbij een oproep. Waar in de buurt van Jutriep is. Ja, dat ik. Maar ik wil eventjes wat sterkte wensen voor Simone haar. Dus worsto Simone sterkte wensen, app het eventjes. Maar de omroep app, rugsboppen zitten die kans. Je kiest samen een berichtje maatje en stuur het naar u sta. En dan brengen wij het in beeld en lezen wij het voor. Hier is Katy Perry. Greetings, loved ones. Let's take a journey. I know a place where the grass is really greener. Warm, wet and wild. There must be something in the water. Sipping gin and juice, laying underneath the palm trees. And the birds break their necks, trying to creep a little sneak peek. You could travel the world, but
fit and ready. Turn it up, cause it's getting heavy. Wild, wild, West Coast. These are the girls I love the most. I mean the ones, I mean like she's the one. Kiss her, touch her, squeeze her buns. The girl's afraid she drive a Jeep and live on the beach. I'm okay, I won't play, I love the bay, just like I love LA, Venice Beach and Palm Springs. Summertime is everything, homeboys banging out, all that ass hanging out. Bikinis, bikinis, martinis, no weenies, just the king and the queenie. Katie, my lady, look at here, baby. I'm all up on you, cause you representing California. California girls. En dat wie Katy Perry en California Girls. Haast 3 uur is het, maar net te vlug zelfs. Wat is de lijst van zaken op de 4e list dat we zeggen naar de Bondspartij? Helke Broersma. We hebben er een hele finalist bij. Ljouwtje in Bitgem is de ene hele finale. En Weesem wordt de tweede hele finalist. En met Aarsen-Albaatje wordt het Zeus Bierum of Warkum. Maar Weesem, ja, ze kwamen misschien het rijden voor. Toen was het rijden met 2. 4 waren met 2. En toen weer uiteindelijk de trotslag. Het goede werk van Evert Pieter Talsma. Het minderwerk van Auke Boomsma. Uiteindelijk komt het ANB 4 met 2 Zeus Fjouwer. Dat Evert Pieter Talsma de keers passeert. En dan mooi Weesem in de hele finale. Zeus Bierum is ook onderwijs naar de hele finale. Ze staan maar 4 met rijden voor. Maar Fjouwer achter het in het taaie Warkum. Ze binden er nog net. Ja, dan ben we weer helemaal op een hicht. En hoe het verder gaat, dat is aanstaan in de 8e uur van dit Pinksterprogramma. En dan is Erik Enema die gastheer. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op Dij. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Natuur Paris, een unieke Centerparks-beleving vlak bij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen. Zin in een luxe busreis? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. Huis zei leeg nest. Hormonen zeiden tweede leg. Ik zeg Seat Arona. Want deze compacte SUV geeft je de vrijheid om te doen wat je wil. En is met een business intense voordeel van ruim €2600 lekker geprijsd. De nieuwe Seat Arona. Do your thing. Je gaat zelf op vakantie om even lekker bij te tanken. Doe dat nou ook eens met je spaargeld. Stuur het naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Bink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op bink.nl. De nieuwe Seat Arona wint test na test. Wil je hem zelf uitproberen? Plan dan nu een proefrit. Of ontdek hem op seat.nl. Daar zit ze dan, je charmante buurvrouw, op je blinkende designtoilet. Toch een beetje jammer van haar poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu extra voordelig slapen tijdens onze Morgana slaaptestweken. Morgana. Goed en gezond slapen. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl.
Goerendijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Maud Schreurs met het NOS Journaal. Een medewerker van de politie is buiten functie gesteld vanwege zijn chatcontact met een vermoedelijk minderjarig meisje. De agent van 63 zou buiten diensttijd via een datingsite contact hebben gehad met haar. In afwachting van de uitkomst van het onderzoek is de medewerker geschorst. De agent heeft geen toegang meer tot de politiegebouwen en systemen, meldt Omroep Friesland. Bij een grote politieactie afgelopen week zijn er ruim 100 mensen aangehouden. De operatie was gericht op bendes, rondtrekkende criminelen, vaak uit Oost-Europa. De politie werkte samen met de Belastingdienst en Duitse en Belgische collega's. Op Amsterdam Centraal werden zakkenrollers gearresteerd. Bij Hoofddorp werden 5 winkeldieven op heterdaad betrapt. En bij snelwegcontroles werden mensen opgepakt voor illegaal wapenbezit. Bij Delft werd een man aangehouden die een zwaailicht, wapenstok en handboeien in zijn auto had liggen. Een man uit Den Haag die gisteren gewond raakte bij een schietpartij is overleden. Er zijn 2 verdachten aangehouden. Gisteravond vonden agenten de zwaargewonde man van 56 na een schietpartij in een woning. De verdachten, volgens Omroep West een man en een vrouw, zijn in de woning aangehouden. De achtergrond van de schietpartij is nog onduidelijk. En vanwege tegenvallende druivenoogsten in Frankrijk dreigt een schaarste aan rosé te ontstaan. De afgelopen 15 jaar is de vraag naar de Franse wijnsoort met bijna een derde toegenomen. Maar door de slechte oogst kunnen de wijnboeren niet meer aan de vraag voldoen. De prijs van rosé kan daarom met 20 tot 30% oplopen. Het weer, veel zon bij 22 tot 26 graden. Later vanmiddag in het zuiden kans op een paar regen- of onweersbuien. Morgen verandert er weinig en wordt het weer zomers warm. Ook dan later op de dag kans op een onweersbui. Dit was het NOS Journaal. Het is 2 minuten rijden. We fietsen de 8e uren van de stuurstoering in. Maar de Alversterre-tocht vanzelfs op de fiets. Het keert ze in die Frentje en nog volle meer willen. Dadelijk hier bij Omroep Friesland. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? 555 euro korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op Tweede Pinksterdag geopend. Het hele jaar door kamperen? Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiter. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Ruim 80% van alle Nederlanders kan honderden euro's besparen. Dus waar wacht je nog op? Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Keukenkopers, opgelet! Tot en met Tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel, kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. De overstapservice van gaslicht.com wordt door consumenten beoordeeld met een 9,4. Je nieuwe energiecontract binnen enkele minuten geregeld. Zonder gedoe. Gaslicht.com. Jongens, blijf bij je mannetje totdat de bal weer bij ons in de ploeg zit. Dextro Energy. Voor je mannetje staan, bal aannemen, vrijman zoeken, uitspelen, schieten. Simpel, toch? Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Pinkstermandy. Erik Enema. Het is er wat 4 minuten rijden. Welkom bij Omroep Friesland. Ik neem een stokje van Jan-Dirk de Haan. En ons zo'n begeleid ik hem op deze prachtige Pinksterman die met alles wat fietst, keert en wat al je net meer. Want er is een heel soort game op deze prachtige dag hier in Friesland.
En die verdeling is vanzelf die 15.000 fietsers die op een paard binnen. Een van die verslaggevers, Timo Jepke, maar dat is op dit stuit in de Hommets, dacht ik, Timo, hè? Dat klopt inderdaad, Erik. In de Hommets, hier al die duizenden fietsers onus voorbij komen. Er ben hier een peer on het uitpuffen. Ik zal... Ja, en nou ken het zelf ook even uitpuffen. Oh ja. Ja, het waait een beetje hard vandaag. Het waait wat hard, hè? Ja, inderdaad. Ja. Heeft u er moeite mee? Nee, maar ik rij achter hem aan. Hij doet het goede kopwerk. Oh, kijk. En wie is hij? Ik ben Erik. Oké. Goeiedag. Ja, waar komt u vandaan? Uit Haren. Oké, ja. U zit hier op de stoeltjes alsof het thuis is. Ja, dat klopt. We zijn hier netjes ontvangen. Dat klopt, voor een pauzepostje. Ja, dat is aardig. Dat is heel fijn. We zijn er heel blij mee. Kent u de mensen hier? Ja, zeker. Dat is Maya daar. Kijk eens even, u zorgt voor een goede ontvangst. Ja, dat moet even, hè. Dat hoort erbij. Ja, zeker. Mijn man die loopt straks nog, maar die kan hun tempo niet bijhouden. Maar dat doet niks. Nou, de ontvangst is hier perfect, hè, met spandoeken en wat een sfeertje hier in de Hommets. Fantastische dag. Geweldig. Ja, echt hartstikke leuk. Kan ik me voorstellen. Daar staan ook mensen te juichen. Wij zullen even een eindje verderop, Erik. Want het mooie waar is natuurlijk hartstikke mooi. Maar die wien, daar hadden net alleen nog de fietsers last van. Maar daar had ik mensen die staan te zien hadden last van. Want er staat daar verderop een partytent. En het kon krekkoorts. Het wie een wienpoester van... Heb ik jou daar? Ze kon mij zien seizen, kon ze hing je onder de partytent. En toen hoort al je krekgoed. Ze hebben hier natuurlijk alles mooi inrichten. Ze is niet voorbij komen. Goed oormorgen hier te kennen. Ja, daar weer we weer. Ja, misschien dat we even uit de lof weer. Nou, gooi je. Get een beetje goed met de partytent, want dat gewoon krekgoed, hè? Ja, we hebben nou goed stutten al, ja. Lintjes erom, dus ja, hartstikke goed. Je hebt zijn eens correctie maar. Kun je net even contact zieken met Piet Paulus, maar die wienpoesters eruit gaan, hè? Ja, dat klopt het, ja. En is het lukt? Oh, we hadden Waber van Piet nog net Jetty net horen, maar... Oké. Maar met zo'n hof van ben je meer... Masje zoiden en een bijen hebben we er een bij. In het zwembadje. Ja. Dus... Nou, jij krijgt je hem heel het oormoedig in, trouwens speaker, hè? Ja. Waar is de omropper van Tjenst? Ja, hoi, ga ervoor! Waar is die box? Ja, de box hebben we er. En wat zei ze hem dat ze in de fiets is? Kom op jongens, kom op. Dat zal ik even de hele dag. Sure. Nou, en zien wij zien dat het effect had? Ga door! Even maak je heel groot jongens, Kom op, hè? Kom op! Hey, kom op, meisken! Zet hem op! Je bent in de Hommets, nog een iets uitje! 80 kilometer is nog maar. Dus het komt alweer hartstikke goed. Goedemiddag. Het is Pinkstermandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietshalve en de boomspartij in Friendship.
gierende gitaar van Carlos Santana. En duet, de zang van Camila Cabello maken Smooth versus Havana. We binnen allemaal een prachtige uitzending. Vinden wij zelf, en ik hoop dat je het thuis vindt. Maar alles wat uw provincie doet, biedt net die Alversterre fietstocht vanzelfs. Maar ik het keertst, de Boenspartij in Frencher. Git van Thun, ja, die ene finalist, die ene hele finalist is natuurlijk al bekend. De Bitchem en Ljouwert. Die orenpartij, Sijsberum versus Warkum. Ken Warkum vaart de stunts waar hield? Nee, dat kan Warkum net, want Warkum gaat er oudje in Sijsberum. En dat is eigenlijk een best een sneu verhaal van Warkum. De enorme outsider, dat is een outsider, een grote verrassing van deze dag eigenlijk. Die Safir komen is tot en met de finalist. Die liet het in het laatste eerst al weten. Eerst verrotten ze haar zelfs waarom van 4 metraaien even te staan naar 4 weer zijn gelijk. Maar alle hulp, dat moet ik er wel bij zeggen, van de opslagers aan de orenkant van Sijsberum. Johannes van der Veen die er net de bal mee voorhoudt. Kees van der Schoor die er ooit niet door het perk missen. Maar toch, ze komen waarom tot 4 weer zijn gelijk. En dan komt het laatste eerst van Hendrik Jan van der Velde. En wat doet Hendrik Jan van der Velde? Eerst maakt het er een enorme flater in het tussenspul. Dan jouwt hij een koekbal op Kees van der Schoort. Dan slacht hij een bal voor. En dan jouwt hij nog een koekbal op Kees van der Sloot. Wat die koekbal budget, wil ze een keer een gevulde koek krijgen. Nou, dat die koekballen oer de boppen verdwijnen, want zo mooi wie in ze wol. En dan ben je het kwijt. Dan ga je samen op een kindershuis het laatste eerst vol slijn uit handen. Het is wat sneu einde voor de Tour van Warkum. Dat op een geweldige manier Shellitten had hier op de Boenspartij. Hij die in het laatste eerst toch dingen doggen. Die je van een keerster als Hendrik Jan van der Velde net verwacht je. Hij doet ze wel. En er is maar één man per Tour dat er heel blij mee is. Dat is Sijsberum. Ze komen in de hele finale. Voor een kwartiertje, maar ze keertje in Weesem. Ja, en Ljouwert Bitchem is de hele finale die het al uit aanzetten is. Trouwens, Warkum gaat net maar lege handen hoe. Ze krijgen makker maar aardewerk. Warkum die het makker maar aardewerk krijgt. Oké. En heel iets wordt ze dan maar allemaal Sint-Jacob en maar lussen. Maar het zijn 3 prijzen. Al misschien is het van Warkum ook wel een haatprijs. Als ze al eens nooit denken van er hier meer in zit. Maar in elk geval, ze krijgen nogal iets prijsjes en ze komen van de tinten. Ja, de hele finale tussen Ljouwert en Bitchem. Er komt een keertje lezen. Hans Wassenaar slaagt op. Hij mist het perk. En dan gaat hij naar de skiersrechter. Hij zei van... Ja, bij de opslaglinie daar. Ik zat je voet, ik had geen grip meer. Ik kan het aanzetten. Nee, dat is hier, ik zat droog als hop. En je zat je naast je voet, je schoppen daar in dit gas. Nou ja, je kan er net zo gauw wat gas in zitten of een stukje kunstgas onderlezen. Dus oerlees met de skiersrechter. Nou, toevallig perk in weer vrij en dat is nog net zo intrapen. Dus daar is men verder gang en de partij is hervat. En diezelfde Hans Wassenaar het ondertussen de verbijstopslag. Het riot wel vaker in. Overoornomen van Enno King, maar het verhaal van Enno King is bekend. Hij had net meekeerd in Weidem, hij had net meekeerd in Tjumerum. Werd Ljouwert de tweede en de eerste prijs won. Hij wie op stage in Schotland is vreed weer omkomen. Het sneeuwen wat balletjes opgooit, wat opslaan. Ja, dat werkt hem toch zelf een beetje het wedstrijdritme wat je net hebt. Want hij mist nou ook alweer het perk. Werd er ook de fjouwer 12 aan de Telegraaf komt voor het parcours van Bitchem. Bitchem had ik het eerste boordje pakt toen Enno King bij 6 fjouwer miste. Dus de start van Bitchem in de eerste hele finale is goed. Ze staan het eerst en fjouwer 12 voor. Omroep Friesland. Pinkstermandi. Het is weer trein. Dus er zijn we in Arnhem afgeboven, maar de festiviteiten al daar en de live muziek bij om hoekers een beetje. Ja, heerlijk. Een en al muziek, een en al gezelligheid. En ik stier, zei we naar de fietsers te zien en toen zei je in het publiek, deze man die had een fiets die bij zijn leeftijd past. Nou weet ik net helemaal dat dat een compliment is, maar jou zit wel op een hele oude fiets, of net? Ja, deze fiets heb ik won, toen zit er nog één dag op het T11, maar een keer mijn marathonwedstrijd. Dus dit is een prijs die je ooit met een marathonwedstrijd won. Hè? En hoe oud is deze fiets dan? Uit welke jaar komt er? Deze fiets komt 84. Maar iedereen fietst hier op supersonische racefiets, een fanatiek buusdel. En je dacht, nee, dit beestje gaat net naar Zolder. Nee, dit wordt antiek en dat vind ik wel leuk om daar de Steentacht op te fietsen. Maar is dat dan net extra zwier? Nee. Want ik heb hem wel een keer of 4 morgen ik op een tandemfiets. Nou, dat is echt zwier. Dus uw Simone, die had het heel zwier? Ja, daar kan je respect voor hebben. Oké, maar waarom is dat zo'n verschil dan? Waar zit dat hem in? Nou, een tandem is gewoon 7 kilo zwaarder. Ja, en je kan langs je snel net reageren. In die ploegen net, dus je fiets eigenlijk haast altijd alleen nog af op kop. Ja, precies. Laten we eens even naar deze fiets in. Uit 1984. Er zit een oorstuur op. Wel mijn omroep fietsboor fietsbel. Dat hij je goed bezoen. Ja, die heb ik gekregen van hier in Halver. Maar je woont een oorstuur? Ja, want dat zit me eigenlijk een beetje te leven. Want daar leeft hij meer, dan kan een beetje te klim. Dus... Want Jo ben? 68. En hoe lang fiets je deze Alversterre tocht al? Dit is mijn 48e tocht. Wow!
Hoe 2 een jubileum. Dat probeer je wel. Maar dan ben ik echt wel even heel beneden. Want er zit echt een soort van 84 Tosca achterop. Wat zit daar al in? Er zitten wat ballen in. Wat ballen? Hoe volle? 1 stuk. Daar past dan net een heel soort in. En ik hier er 10 keer in de baltje in. Nee, dat kan net. Ja, maar als je maar plat genomen had, dan kan je er makkelijk in. Je had 10 krentenballen helemaal stief plat drukt en toen pasten ze in de tasken. Past in die tasken. En het fiets dus al een keer goed op deze fiets en je dom net voort. Nee. Je Want maakt je de 50 ermee vol. dat is wat de bedoeling. En dan gaat er nog niet voor je. Nee. Ben je van plan om nog lang terug te fietsen? Als de zon zit al in, dan doe ik het al. Want als je nou 48 keer fietst daar, hoe zou je deze dan omschreeuwen, Joert? Vrij licht. En ik fiets eigenlijk haast altijd in kop, niet met een grote groep, want de fietsen vind ik te gevaarlijk fietsen. Dus ik fiets lauwer en jelle wordt langer en op kop dan in ploeg. Ja, je fietsen nog helemaal, want ik ga je beet houden. Ik zei, wacht even, je maakt de steen blijven. Ga je nog haast? Ik zou zeggen dat je het water weer te pakken krijgt. En je maakt ze bier fietsen? Dat is een dochter en schoonzoon. Dus, je doet mij ook hoor, wat leuk. Draai. Nou, nog een paar kilometer van de finish, maar dat slaagt het of net? Oh ja, jawel, we zijn wel aardig fit. Een soort succes en nog een tak hem hier. Dankjewel. En dat jij. Op een fiets uit 1984 en wat een plaatsje is dit. Wel mij een oor stuur erop, maar verder nog helemaal intact. Want deze man zei, als je er maar goed op passen, dan kun je er heel lang mee staan. Nou, dat toch blikken. Dat geldt eigenlijk voor alles. Als je de goede pas kent, heel skof met de 48ste keer dat die man, deze meneer, dus de Alphen Sterrentocht fietst. Ik vind het een prestatie en zeker op zo'n fiets. Hartstikke leuk. Austin tot die. Rob Friesland. If I ran away, I'd never have
1986 de hit voor Madonna en Live to Tell. Nou, net alleen nog fietsers verzels die de Alversterren oordogen. Ik de motoren die in Ljout begonnen, ik weer in Ljout eindigen. Marielde Witkoek van de organisatie van die motor Alversterren toch? Goedemiddag. Goedemiddag. Binnen meesten intussen al binnen of ben er nog een soort onderwijs? Nog lang niet. Het is prachtig weer, dus iedereen doet er wat langer over. Ze pakken allemaal een terrasje, drinken wat. Dus het begint nu een beetje binnen te druppelen, maar het overgrote deel moet allemaal nog komen. Oké, ze nemen de tijd, echt. Ja, zeker. Dat is mooi. Hey, even voor mij, hoeveel er door de Maaiehoed? Dik 3400 deelnemers hebben we dit jaar. Alsjeblieft. En als dat vergelijkt is met voorgaande edities? Ongeveer gelijk. Er kunnen zo. ongeveer 3600 deelnemers meedoen en ze komen nooit allemaal. Dus dit is ongeveer altijd wat we jaarlijks echt aan deelnemers hebben. Een trouwe, stabiele ploeg motorrieders die de Alversterren oordogen. Wat jij onderwijs hoe dat gong is? Nou, we hebben geen negatieve berichten gehoord. We hebben wat nauw contact met de politie. Dus geen ongelukken, alleen maar blije gezichten die terugkomen. De route is mooi, we krijgen complimenten. Dus het loopt als een trein weer. Hartstikke mooi. Kwartier vrienden zoen de eerste in principe al binnenkomen kennen daar op het WDC-terrein in Ljouwert. Maar dat is nog, dat die doe in elk geval nog net het geval. Nou, we hadden wel een paar snelle rijders die inderdaad vroeg binnen waren. Maar het was niet veel. Er is nog minder binnen dan voor bijvoorbeeld vorig jaar of zeker de jaren waarin het regent. Dan wordt er wat sneller gereden, dan willen ze graag snel weer naar huis. En nu duurt het allemaal wat langer. Het is genieten geblazen. Ik voor een motorrieders onderwijs toch het Friesland. Ja. Hey, maar ze moeten natuurlijk wel op een bepaalde tijd binnenwezen. Ja, de laatste stempelpost die sluit om 4:30 als ik me niet vergis. En vanaf dan kunnen ze geen stempels meer halen, dus moeten ze gewoon doorrijden hier naartoe. Want uiteindelijk, om die stempel giet het natuurlijk ook wel een beetje, hè? Ja, zonder stempels, zonder volle kaart krijg je natuurlijk je plaketten niet. Ja, precies. Hey, nog eventjes, voor de fietsers geldt dat zeker. Hoe is het met de motorrieders? Heb die lijst van de hier en daar toch wel behoorlijk stevige wien? Ik heb ze er niet over gehoord. Dus ik denk dat dat wel meevalt. Geen probleem dus. Hartstikke mooi. Marielde Wittekoek van de organisatie van die motor Alversterrentocht. Nou, de Verdij zit het er dus nog net op. Dus houd die post nog eventjes in bewaking. En een soort succes met de werkzaamheden via die woord. Hartstikke bedankt. Oké, ontjen. Het is wat Jelwe Fjouw. Dan dadelijk het laatste nieuws uit Friesland. Maar Jacob Stelwagen. Op omroepfriesland.nl en de apps van Omroep Friesland vind je net al in de 24 uur het laatste nieuws. Ik alles hoe dus radioprogramma's is daar weer om te vinden. Jij die favoriete programma's waarom bij Radio Mist. Lees alles hoe de presentatoren en DJ's. Ziek je op wat voor platen krijg je het herst. Of hark je live mee. Wees maar best. Ik omroepfriesland.nl en de apps van Omroep Friesland binnen. Oorstemt op dij. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Militairen beschermen wat ons dierbaar is. Maar wat betekent dat eigenlijk, militair zijn? Wat maak je mee? Ontmoet de gezichten achter onze vrede en vrijheid. Kom tussen 22 en 26 mei naar de Landmachtdagen 2018. Check landmacht.nl/landmachtdagen of download de app voor de activiteiten bij jou in de buurt. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair Pinkstervoordeel of kijk op grando.nl. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Ik wilde een nieuwe deur passend bij mijn jaren 30 woning. Samen met de adviseur ontwierp ik mijn nieuwe voordeur. Met glas en lood en niet te onderscheiden van hout. Zo blij mee. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is.
Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Voor wie een nieuwe leaseauto niet alleen met zijn hoofd, maar ook met zijn hart kiest, heeft Opel een geweldig voorstel. De Opel Insignia. Nu tijdelijk met een gratis upgrade van 5 deurs naar de ruime Sportstourer. Zo rijd je de Insignia ST vanaf €32.849 en slechts €239 netto bijtelling per maand. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het is goed 11 jaar, tijd voor het Frieskenijs, maar ja op stelwagen. Bij de boerspartij in Frencher keert ze dus bijna de hele finale zo'n gang. Die gaan tussen Ljouwert en Bitgem in de ene hele finale. En de andere keer tussen Sijs-Bjerm en Weensum. Kunt al wijzigen bij de laatste vrouw. Dus minstens keer. Dat hier met de keertjes Matten Bergsma, Jacob Wassenaar en Hendrik Kootstra. Een van de favorieten op die boerspartij. En minstens keer zorgen voor een daverende verrassing. Maar net het soort verrassing dat ze misschien te waard zien. In de tredde omloop weer Warkum te sterk. Een parcours dat hij is net een serieus rek mee houden voor. Warkum wint met 4-4 in kindersijs van Minutske. Maar tank van de Warkumers in de richting van Mattenbergs. Maar die in het beslissende eerst treien opslag missen hier. De laatste klap vol via Jan Hospes die daarvoor de keertvis te retoneren. De grote verrassing van deze 114e boenspartij is daar. Een van de kanshavers Minutske keert hem eigenlijk zelfs zo uit in Warkum. Maar dat doe ik de Warkum is iets te kwart mee. Goed in jongens, terug naar de prijzen. Ja, maar uiteindelijk dus sneuvelen Warkumletter alsnog Celzek. Hoeveel pech kun je hebben bij zo'n Alversterretocht op de fiets? Nou, best een soort. Simone Scheffer, dus collega, zag eerst haar vreun in het asfalt kwakken van de moon. En daarmee wie de ellende nog net voorbij. Het is blijkbaar net als die. Ik heb 24 keer de Alversterretocht gefietst. Nog nooit een lekker baan aan. En nu heb ik zelf net een lekker baan. Maar mijn fietsmaat, Hein, die het zo makkelijk vond eigenlijk, die heeft nou voor de tweede keer een lekker baan. Dus nu staan we in Jutriep. Werd te wachten op de serviceauto. Ik skip even, want die fiets, waar is de fiets? Oh, die had hij daar. Die stiet daar en Hein die stiet helemaal desillusioneerd. Voor mensen die mais joggen. Daar is het. Hij baalt als een stekker. Ja, kan ik me niet denken. Een bregen die hier besteedt. Voor een soort mensen is het een flinke argwage. Maar voor het rionhaat van de fietsalverster die tocht in Driels dat we net. Hij is het van uitkomst dat die bregen daar nou nog niet op een mat. Ja, dan kunnen we de kloft even voortwerkje en dan kan de stempelaars even bijkomen. En dat is het mooie van die bregen. Anders hebben ze de hele dag staan. En dan kan ze even een slukje drinken nemen met warme waar. Ja. Dat is ideaal dat joh. He? Bartlehem is zelfs een begrip als het gaat om de Alversterretocht. Dat is net alleen met reetrieden zo. Het is met de fietstocht verhuurd onder het oors al 22 jaar. Die dezelfde vrouw de appels uit de dealen onder de deelnemers. En die appels wienen populair. De appels ben het aan te slepen. Nee, het gaat hier helemaal. Het gaat het nou. Ja, laten we even die kant op zien. Het eind van de regen is ik haast net te zien. De volle mensen hier in Bartlehem. Klopt. Ja, maar dit is toch wel het ultieme Alversterrengevoel, kan ik me voorstellen. Absoluut. Ja, dit is elke keer weer prachtig. En we hadden dit hier gelukkig mooi waar. Ja. Dat is ik wel eens oors. Ja. Maar nee, dit is helemaal super. Volop zin in een graad of 20. Er zit matig wind. Dus het eerst nog wat is. Nu is het nog zo'n 20 graden. Morgen zinnen, dan is het 23 graden. De dagen daarna bloedt het warm. Mijn zinnen. Dank u wel, Jacob. Alsjeblieft. Op een fiets, een hoes? Nee. Dank u wel. Altijd al een echte Chesterfield willen hebben? Kom dan nu naar de actieweken bij Delta Chesterfield in Akrum. Nu hoge kortingen. Waanzinnig veel keuze uit nieuwe, gebruikte of vintage Chesterfields. Delta Chesterfield in Akrum. De grootste Chesterfield specialist. Of ga naar chesterfield.nl. Museum. Met Joke van de Zonnebloem. Mag ik de aardappeleters van Van Gogh een dagje meenemen naar Jos in Tilburg? Ik doe voorzichtig hoor. Ja, kon het maar. Jos uit Tilburg wil graag zijn favoriete schilderij zien. Maar dat is lastig met zijn handicap. En aangezien het museum niet naar Jos kan komen, gaan wij met Jos naar het museum. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl.
Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Amstelveen naar Alkmaar op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. Erik Enema. Pinkstermandy. Omroep Friesland. I'm on the rock, and then I check a star. I had to run like a fugitive to save the life I live. I'm gonna be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. I'm on the run, but I ain't got no gun. See, they want to be the star, so they fight in tribal war. And they say, iron like a lion in Zion. Iron like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. I'm on the rock. Till your papa take a stop. Running like a fugitive. I had to run like a fugitive. Ooh, Lord. Just to save the life I live. Oh, now I'm gonna be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. Iron, lion, Zion. Iron, lion, Zion. Iron like a lion in Zion. Iron like a lion in Zion. Iron like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. Iron like a lion in Zion. Running like a fugitive. Iron like a lion in Zion. Iron, like a lion in Zion. Bob Marley, Iron Lion Zion. De hele finale in French in de Boenspartij hebben we op dit thuis onder oren spelen tussen Ljout en Bitgem. En daar is Helge Broersma bij. Ja, dat is ontnood aan Liek op in de street. Al pakt Bitgem wel een spul vast. Het eerste boordje ging hem al beschreven. Het was weer echt prachtig werk van Jesse Steenstra. Dat die een hele goede dag dit keertsen. Bij Fjouwer 2 had hij 2 prachtige retourslagen in het perk. Dat beschutte dus bij Sais 2 het spul. Maar daarna werd het spul en Sais Liek moest hij opslaan. Bracht hij de bal van hem bij Pieter Jan Plat. En die kon er goed onderstappen. En Boppenslag beschutte 2 in. En zijn het boordje daarna pakte ze vlot. Sais 2, de voorin systeem kostte wat aan een kweeutslag.
Die spullen gelijk hing het nog. En ondertussen ik een 2-2 dus verslaan Liekwicht. En let ik de man die ik neemde die een mooie retour slaat. Hier Steenstra nog een opslagbal van hem meenemen. Zien we het perk van Pieter Jan Plat en Hans Wassenaar die de verbeersopslag ondertussen verzorgd. Want ja, er waren wat te volle flaters maken een opslag terug en King. Maar dat dacht hij goed. Hij brengt hem voor hem met Pieter Jan Plat. Die kende niet mooi. We trogen Bitgem weer een lietse vastsprong. Neemt spullen gelijk en 4-2. Ondertussen ik los de hele finale tussen de betoeren van Sijsbierem, Johannes van der Veen, Kees van der Schoot, Pieter van der Schoot, Broeren van Elkoort, Sjen Weesem, Robert Grovenstein, Oud Belsemer, Johannes Boersma, Oud Haarklasser en Evert Pieter Tolsma, de jongste van het stelt en de meest getalenteerde. Het is een hele leuke keerster om uit te zien. Hij moest trouwens in het eerste op Sijsgelijk opslaan. Dat die justisch te voorzichtig, want hij bracht hem justisch te mooi bij Pieter van der Schoot achter in het perk. En dan keert Pieter van der Schoot roerleden, want dan stapt hij eronder en laat die bal over de boppen hinnen. En dat betekent dat Sijsbierem een eerst vastsprongnaam had. Sjen Weesem zei nog lang net alles, want ja, als je een winst een eerst pakken op Sijsgelijk, dan weet je, dat had in alle gevallen heel dicht bij elkaar lijn. En ik denk dat het in deze partij ook wel eens het geval wezen kan. Liekwols binnen de bootjes liek het joer. In het eerste, die is voor Sijsbierem Salierde, maar in eerst Sjen Weesem. De hele dag op 92.2 FM. De fietshalverseretocht en de boemspartij in Frencher. Omroep Friesland. One foot in front of the other way. One breath leads to another, yeah. Just keep moving. Oh, look within for the strength today. Listen out for the voice to say. Just keep moving. Oh, figure it out, but don't stop moving. Go, go, go. Figure it out. You can do. Sia, dit is maar David Guetta en het nummer Flames. We zullen weer even in het feest in Oude Marm bij Afgeboven.
Nou Erik, ik ga hier een vond die het beste plak van het hele dorp had. Je lijkt een hele Lietse pop. Ik denk, dit is de eerste halve sterren toch van dit Lietse dingetje. Ja, klopt. Vorig keer zit ze in de buik. En nu lijkt ze hier, hè? Ze wil alle kanten op. Dit wordt een actief en ik denk, die gaat aan zijn mij fietsen. Ja, nou, misschien wel. Het zou wel leuk wezen. Maar waar zit hij hem hier al hier? Maar de matengroep. Er zit hem hier een perron te zien van, oh, als ze maar net bij mij komt. Zit hij hem hier altijd? Ja, elke keer, ja. Ja, de laatste tijd wel. En binnen dan echt maten die mij door of zit hij hem hier gewoon met zijn handen en that's it? Nou, dat ben wel bekend, die mij maar net maten. Nee. En die had ik net de intentie ook, dat zei ik zal er eens even heen. Dus de meesten die het meest benauwd joggen, die pak ik er dan even. Je had een zinnenbril al op. Hoi, was net even mijn fiets een keer? Nee, dat ben ik niet aan het doen. Nee, is de conditie net goed genoeg? Nee, zeker niet. Hoe kan dat? Du bent een jonge god, toch? Nee, absoluut niet. Hoe het best? Ik ben 22. Oh, dat hij best ook kan. Maar je zit hier dus elke keer. Topgezellig iets? Ja, absoluut. Wat maakt het nog zo leuk? Nee, maar een potje bier erbij, nog wel mooi waar, dat is wel gezellig. Lekker met signaal. Dan ren ik even naar de volgende dag. Ik jij je potje bier, mij de maten, topgezellig. Zeker weten. Hoe lang zit hij hem hier al? Ik zit hier krijg. Oerke. Ja, Jelloerke. Ja. Dus dit is de eerste bierke? Nee, de treden. Oh, dat is wel heerlijk. Oh, en dat heb ik nog net de laatste ding. Nee, zeker denk ik mooi terug. En dan had je echt net de ambitie om nog een keer mee te fietsen? Nee, vet net. Nee. Waarom net? Ik ben short lauwers aan. Wel leuker, biertje erbij. En gezellig zitten. Dat is wel een sport? Ja, zo nou en dan even fitness. Maar... Net genoeg om te fietsen in elk geval. En doe ik je een ambitie? Nou, ik heb maar fietsen. Ik ben er om. Kom maar. Ja, doe wist voorop. Ik weer voorop, ja. Waar is de medaille bent? Ja. Ja, ik shirt hoor die. Helemaal kapot, ja? Ja, dat shirt ik wel. Ja, dan zijn we hier mooi te pakken. Nou ja, hier dus aan de andere kant van de dik wilst alle fietsers binnenkomen, Erik. En die Lietse poppen hier heerlijk in het skaat. De boel, nou, soms wat zit ons korgen en soms denkt, het is meer wel goed, je maakt er maar met z'n allen. Ook de beelden zijn zorgen die baby bewegelijker als die man die er op een stoel aan het bier zitten. Dat klopt! Gezellig, die nou maar hem er is bij afgeboven. En hier is Smokey Robinson and the Miracles. Bloot prachtig noemen. The Tears of a Clown.
Smokey Robinson en The Miracles and Tears of a Clown in 1960. En als dat bedenkt dat in 1960 deze fiets al besteden tocht ik al gewoon rieden waard, dan krijg je een beetje de indruk van de lengte eigenlijk. Want dat is het al meer dan een eeuw. Zo'n 1912. Deze fietserij op Pinksterman die ondergang terug Friesland. Maar keerst weten we zelfs al heel lang. Ik hoorde bij de Boenspartij in Frensje de hele finale ondergang. We zullen eerst even bij jou het Bitgum, daar is Helke Broersma. Dat ging liek op, ze krijg je dat nog altijd het geval, Helco? In die, maar hij heeft nooit al de fietstocht in 1203 de fiets ik hem voor het eerst. En ze bleef dat er in mij die en weer 600 deelnemers. Ik fietste erheen en ik zie in de achterkamer, daar kreeg een kaartje en koer voort. En toen startte ik al om 4 uur, dus de tijd ben wel even verloren. Nog maar die 14.000 deelnemers. Het is in die een hele aardige partij, een mooie partij, mooi goed Keertsen. Hans Wassenaar als gangmaker aan de ene kant en Tjesse Steenstra aan de andere kant. Het weer twee spulgelijk en 6 liek. Toen werd diezelfde Hans Wassenaar die het wolletperk miste. Dat betekent 2 aan 3. Dan moet je er wel eens onboxen. Omdat die maar 2 goede zitballen. Dan hij weer een skin en fjouwer. En uiteindelijk pakte zich misschien een 6 door diezelfde Hans Wassenaar een keertje voorbij. Dat waren 3 eerste liek. Die 3 eerste liek ging het nog een telegraaf en een 2 liek. Want het is nog een zitbal van goed oud Johan Vermeulen. Zien we Pieter Jan Plat die de voorbal doorheen veegde. Dus dat betekent dat weer trouwens in het derde boppenslag dat Johan zijn eerste zitbal pleert. Dit is eigenlijk dan neer van te zeggen. Batum winnen zelfs maar 3 eerste liek. En 2 liek wil weer een ijs krijgen. Die zegt hier maar geert maar even verder. Ja, die zeg ik kist op ijs komen. Trouwens, ik krijg zo'n ding, maar ik lees nog even aan de kant. Ik zeg naar de jaren hele finale. Sijs Bierum in Veensum. En ja, we moeten constateren dat Sijs Bierum toch in eerste instantie de wat betere indruk maken kan. Maar een spul voor. Het eerste had ik je verteld. Het tweede bootje wat samen op een skin Sijs binnen. Helle doet Pieter van der Skoort keurig daarvan de keerde. Het probleem bij Veensum ziet hem echt wat in de wat uitkeertste indruk die Robert Grovenstein maakt. Had de vermeeste opslag ik Oerjoen. Johannes Boersma. Ja, en altijd dat het is, maar ze komen in elk geval weer een beetje waarom in de partij. Het is nou spul om het eerst. En dan had Weensum op zijn meeste bijcenten bleven bij Weensum bijcenten bleven bij Sijs Bierum. Maar oors werd het een heel probleem. En dat had, hoe raar het klinkt, Sijs Bierum totaal zelfs in een hond. Want ik denk dat ze onder de opslag nou eens gewoon degelijk werk beginnen te leveren. Dan mat dit in deze hele finale zien Weensum de meeste problemen net Jan. Maar dat is toevallig nog wel eventjes de crux van de hele dag. Het is het Keertsen in het algemeen en dat van Sijs Bierum in het bijzonder. Altijd aan jekken toen de opslag, dan willen daar gigantische fouten maken, een heel soort fouten maken. En dan til je de chinstander als weer in de partij. Dat is wat Bierum komt en dat is wat Weensum had te forceren. Daar kan ik wat tactiek bij komen. Want je kan ik zeggen wel litten de opslag zo volle mogelijk van het chinpartij. Dat is wat Sijs Bierum beziekert. De dwangtrog hield dit maar een keertje te houden. Dan moest Robert Grovenstein opslaan en dan weet je, nou hebben we kans en in het perk ben we het sterkst. Nou, dat is wat ze nou ook doen. En ik denk dat dat een goede tactiek is. Je kan de tactiek vanzelf zo goed tappassen als dat je chinstander dat tal lid voor een gedeelte. Maar ik vind het wel mooi om te zien dat Sijs Bierum daar nou met wanden is. En Weensum, ja, maar de good old Johannes Boersma, hij zult te zwemmen. Heel nou, maar Weensum is onder Johannes Boersma is er een van Geert Dijkstra is de oren. Die krijgt wat zwemles dat je de conditie wat uitbreidt en wat langer volhoudt. Maar ze gaan achter Maarten van der Weijden. Ze willen meerdere etappes mooi zwemmen. Ze zie je naar sponsors. Nou ja, dan ben je op het goede podium. Ja, dan hebben we dat hier even bekend maken. Dat ligt er mij ook. Nou, die Johannes Boersma die moet nou opslaan. Hij weet dat jekje net onder warde wezen je mat bijblijven. En het zou eigenlijk mooi wezen dat je dat in dit eerste dwang. En ik pak hier een opslag bij van Johannes Boersma. Brengt hem tussenin, maar die kan sket weer terug. Pieter van der Skoor, die slaagt hem maar een boogje uit. Komt hij voor de hand van diezelfde Johannes Boersma. En dat doet hij heel goed. Dan behoudt hij de keertje. Zou binnen de eerste 2 punten in dit eerst toch weer van Weensum. En krijgt de partij toch zo stadig gewoon de allure die we graag zijn willen van een hele finale.
sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Oh, come on, girl. Deep in her eyes, I think I see the future. I realize this is my last chance. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Ooh, ooh, shut up and dance with me. Ooh, ooh, shut up and dance with me. Het is de Amerikaanse band Walk the Moon, Shut Up and Dance, wie dat dan heet, van Iris Whatlien. En nog even naar de marm, want daar is het misschien wel het allergezelligste in die hele tocht. Al, ja, misschien meer match de orenmeest, ik wel leuk maar afgeboven is er in elk geval. Ik weet wel zeker dat het hier het allergezelligste is. En je zit hier naast me te dansen. Uit België, gok ik. Ja, we zijn uit België. Ja. Voor de eerste keer samen met onze vrienden die het voor de 21ste maal doen. Ja, en welke vrienden zijn dat? Deze meneer? Deze, dat zie ik ook uit Vlaanderen, dat is duidelijk, want u heeft de bloemen op de helm. Ja, zeker. Ik zie op uw fiets dat er staat 21 keer bedankt Friesland. Betekent dat u ermee op gaat houden? Nee, zeker niet. We doen door. Nee. En waarom? Waarom? Wij komen hier zo graag. Ja, het is een dorpsfeest. Het is het feest van begin tot eind. Het is heel erg leuk. Ja. Een dorpsfeest in 21 steden. Ja, in 11 steden, sorry. 21 jaar, 11 steden. Ja, en Bonzwart is super. Hè? En u heeft hier even een pitstop. Is dat nodig? Ja, want nu komt er nog veel wind aan. Wind op de kop. En langs het IJsselmeer is het ook een beetje lastig. Het is een beetje energie opdoen, hè? Ja, hè? Hoe is deze tocht ten opzichte van de andere 20? Qua het weer, het beste weer in feite van de 21 jaren. We hebben zelden zoveel zon gehad. Dus vorig jaar was het ook goed, maar meer bewolking. Maar nu is het ja, ideaal qua temperatuur. En wie heeft u bij u? Wat zijn? Is dat familie? Zijn dat vrienden? Een echtgenoot. Dus wij doen dat samen al 21 jaar. Hoe is dat ooit begonnen? Een vriend van ons, die ondertussen overleden is, heeft dat een keer gefietst. En zo iemand uit Bredene. Dus wij komen uit Bredene, dus bij de kust. En houdt u het nou ook een beetje in ere voor hem? Jazeker, ja. Wij denken daar, ja, voor hem en zijn echtgenoten. En die volgt ons op Facebook constant. Ja. Oh, wat goed, wat goed. Nou, ik zou zeggen nog heel veel succes en tot de volgende keer. Tot volgend jaar, hè? Zeker. Nog even die laatste kilometer, zet hem op. Dankjewel. Dag. Ja, Belgen in Noordermarm. Met alle nationaliteiten die fietsen die tocht zo starig gewoon zo smietje ik wel een beetje. Nou, het is haast 4 uur dadelijk weer verder. Maar disse gezellig uur. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras.
De Campina Open Boerderijdag komt er weer aan. Ontdek op tweede Pinksterdag waar de kracht van Nederlandse zuivel vandaan komt. Laat zien hoe snel je bent op de Boerenstormbaan en meet je kracht met melkbusheffen. Toegang is gratis voor het hele gezin. Kijk op Campina.nl voor de boerderij bij jou in de buurt. Sterk met Campina. Zin in een compleet verzorgde cruise? Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Het is fijn als iemand mij groet op straat. Jij hebt het recht goed te doen. Een dakloze groeten bijvoorbeeld. Met jouw hallo laat je hem er meer bij horen. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Dit is Maud Schreurs met het NOS Journaal. Bij een grote politieactie afgelopen week zijn ruim 100 mensen aangehouden. De operatie was gericht op bendes rondtrekkende criminelen, vaak uit Oost-Europa. De politie werkte samen met de Belastingdienst en Duitse en Belgische collega's. Op Amsterdam Centraal liepen meerdere zakkenrollers tegen de lamp. In Hoofddorp werden 5 winkeldieven op heterdaad betrapt. En bij controles op snelwegen werden mensen opgepakt voor illegaal wapenbezit. De rondtrekkende criminelen zijn vaak goed georganiseerd. Ze wisselen geregeld van identiteit en kentekens om uit het zicht van de politie te blijven. In Friesland is een medewerker van de politie buiten functie gesteld vanwege zijn chatcontact met een vermoedelijk minderjarig meisje. De agent van 63 zou buiten diensttijd via een datingsite contact hebben gehad met haar. In afwachting van de uitkomst van het onderzoek is de medewerker geschorst. De agent heeft geen toegang meer tot de politiegebouwen en systemen. Paraguay heeft zijn ambassade in Israël verhuisd van Tel Aviv naar Jeruzalem. Het is het 3e land dat een ambassade opent in Jeruzalem. Vorige week verhuisden de Verenigde Staten hun diplomatieke post naar de stad. Een paar dagen later volgde Guatemala. De besluiten om de ambassades te verplaatsen en Jeruzalem te erkennen als hoofdstad van Israël zijn omstreden en leiden tot grote woede bij de Palestijnen. Zij zien Oost-Jeruzalem als hoofdstad van een toekomstige Palestijnse staat. Op internet zijn goodiebags te koop die werden uitgereikt bij het huwelijk van prins Harry en Meghan. De tasjes met presentjes kosten op de populaire veilingsite ebay.com tussen de 300 en 700 euro per stuk. Ze werden zaterdag uitgereikt aan de ruim 2500 Britten die de plechtigheid mochten volgen op het terrein van Windsor Castle. In de goodiebags zitten onder meer een programmaboekje, een chocolademunt en een koelkastmagneet. De 600 familieleden en vrienden van Harry en Meghan die in de kerk zaten, kregen geen goodiebag mee. Het weer op veel plaatsen zon bij 22 tot 26 graden. In het zuiden is er meer bewolking en daar kan een regen- of onweersbui vallen. Dit was het NOS Journaal. De fietsalversterrentocht, de boomspartij in Frencher en alles wat er nog meer komt te zien op deze prachtige dag hier bij Omroep Friesland. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen Schat, ik ben thuis. en heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras? Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras? Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Het hele jaar door kamperen? Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiter. Pinkstermandy. Erik Enema. Het is wat 4 minuten oer fjouwen. Welkom bij deze prachtige Sjoerd Nieuwmarkt in het rampenveld van de fietsalbesterrentocht. Van het Keertsen in Frentje en alles wat er verder of feestelijkheden in Friesland hoe het is. We doen er een uur in. Dadelijk zullen we weer even in Oudemarm afgeboven. We zullen vanzelf op het Chocolaan bij het Keertsen. En we ben ik onderwijs. Maar alleer fietsers die het mij toch aan die fietsalbesterrentocht joert. Toujours pas bon, pas manger, pas
Zoekmachine, wie dat een vrouw is bent uit Guadeloupe. Een eiland in de Antillen, in het Caribisch gebied. Dikke hit weer dit in 1980 voor Zoekmachine. Het nummer Maldon. We beginnen even naar Timo Jepkema. En Timo, het goed is best op dit stuit in Starum. Ja, Erik, 202 kilometer op de teller. En dan is het voor deze mensen die hier nou in Starum binnen nog een liets eindje. Nog een liets eindje, maar wat voor eind. Ze matten met de volle zinnen, maar de wien toch behoorlijk wat zin. Matten ze op naar Bolzerts, op naar de meet. En dan wordt er hier vol op skonken. Want wat hadden mensen toast en wat is het goed om drinken te blijven. En wat stiet hier een riegen met mensen om en te stempelen. Dat gebeurt dan iets verderop. Maar vooral om die bidons vol te krijgen. Wat meneer, is het toast toch waar? Nee, valt mee hoor. Oh, valt mee. Ja, nee, u heeft geen dorst. Nee, ja, ik versta Fries. Maar oh, nou, dat scheelt niet. Ik het niet. Nee, dat scheelt niet. Maar hoe is het onderwijs? Echt wel goed. Ja? Redelijk wat wind wel, maar voor is het lekker weer. Het gaat als lekker. Dus. Ja, nou succes. Ja, ik zal eens even verder heren wat een beetje de reacties binnen. Meneer, heel in het roos, prachtig. Ja, kijk, mooi hè? Giro d'Italia roos. Hoe ben je been? Nu nog goed. Ja? Ja, maar het komt nu nog hè? Ja. Hoe volg ga je op het teller? 200 volgens mij. Oké, 200. Goed, ja. Een fiets. Ja, joh, het is oppassen hier hoor. Het is oppassen hier. Maar het is hier druk. Nu nog even tegen de wind in. Ja. Ik heb van een morgen, toen ik bij Hovert, had ik de kuiten van Infield. Die stien toen al wat strak, maar ik eens even vielen. Ja, redelijk soepel. Redelijk soepel. Redelijk soepel. Matig tot vrij krachtig soepel. Of gebrek aan spier, dat weet ik nooit. dat weet ik ook niet. Van waar is trouwens die handtekening? Steven Kruiswijk. Oh. Echt een wielerfan? Nee, dat niet. Oh. Ik doe het alleen maar omdat het moet. Oké, dat is mooi. Ja. En de bidon, hoe is het ermee? Ben je nou een beetje gevuld? Of moet er wat bij? Nou, kan wel een beetje bij, ja. Ja, hè? Ja, zeker. Heb je gelijk in. Ja. Er kan wel een beetje nog bij. Ja? Zeker. Kan wel wat bij. Ja, maar zelfs even verder. Ja, daar werd de meesten hier... Oh, daar gaan tonnen en ton ranja giet er hier doorheen. Of is het sportdrank? Wat zit hierin? Sportdrank of is het ranja? Ja, sportdrank. Sportdrank, hè? Wat giet er hier doorheen? Liters, of net? Ja, echt liters. Het is al, de zoveelste ton volgens mij. Zoveelste ton? Ja, we blijven gewoon aan de gang hier met schenken. Ja, het is ook wel nodig met dit weer. Dat was hier in Starum net moeilijk hoor. Ik zit er een jongen op de achtergrond een beetje aan het roeren. Wat is die aan het wan? We gooien dan 2 zakken er doorheen en dan gooi je dan vervolgens 50 liter water bij. En dat mengen we en vervolgens wordt het uitgedeeld. Je mag er zelf ook goed drinken blijven, hè? Ja, zeker. Dat doen we ook genoeg, hoor. Ja, je had er maar druk mee, want ik ken het eind van de regen hier net eens zien, Erik. Dat is toch wel... Ja, daar steen je safvolle mensen. Ze moeten al je stempelen. Gaat het dan een beetje? Ja, zeker. Ja? Ja, hoor. Ja, dat is... Dat je direct bij. Wacht je in die lietse stritjes hier in Starum. Ik ren nog even naar de finish, of naar finishborgen. Het lijkt op een finishborgen. Op een borgen werd de meesten dan onderkomen wat daar moet stempelen worden. En daar is het toch wel om te dwaan, hè? Om dat stempelen. Je zal hier maar voorbij gaan. Zonder te stempelen. Gaat hij nog een beetje? Ja, super. Ja? Ja, lachen man. Ja, vind je veel leuk om te doen? Ja jongen, het zweet inderdaad, maar leuk jongen. Het zweet inderdaad. Nou, is ook wat. Ja. Topsport jongen. Ja, ik snap het, met zo'n stempeltje erbij. Ja, en dan komt het hetzelfde machine. Goedemiddag. Ja, ik had het in de gaten. Nou, stempel ze nog maar even terug. De meesten willen wel blierd van die, hè? Ja, dat moet ook, hè? Ja. Als ze tegen zo'n warme fiets dachten van, wat dan zo het leukste, dan moeten ze denken als daarvoor natuurlijk, hè? En dan had er een lekker muziekje bij, dat scheelt de hele tijd, lekker man, hè? lekker losgaan hier. Ja. Dan lachen toch. Nou, succes. Ja, dankjewel. Het is hier een offleur daar in Starum. En dan weten ze natuurlijk ook dat er al 200 kilometer op het teller zit, 202. En dat de Wienaars een belangrijke rol spelen zal. Nou, die Wien speelt denk ik op het chocolaan eigenlijk nauwelijks een rol. Bij de hele finale van de Boenspartij. Ljouwerts in Bitgem. Helco, hoe gaat het daar? Nee, maar die Wien valt wel taal, maar krijgt wel vanzelf dat die zin in eerder kind van de perkspelers. Dus die krijgt daarnaast wel meer moeite mee vanuit het balwerk, zeg maar, dan heeft het zicht vanuit het perk op het balwerk. En ja, ik moeite soms om het perk te vinden vanzelf. Dat is een bal die het opslaan wordt, maar het eerst inbracht wordt. De jongen die dat nodig had is de Johan van Mulder. Hij brengt hem achterin bij Hans Wasner. Die kan er een keertje van maken. Dat bestuurt dat er 2 keer zijn komen te lezen in deze partij. Waarbij Ljouwert voor het eerst een boordje vastsprongen om. Het 16 fjouwer met draaien achter. Bij fjouwer met draaien en 6 fjouwer mist het eerste steenstra uit het perk. Dat bestuurt die
fjouwer eerste liek. En het wordt dan gewoon vrij vlot eigenlijk naar Ljout. Misschien zou je een zitbal van Hans Wassenaar, die het al verskaten zitbal pleerst heeft. In totaal 6 plus ik nog Twongen die het in tot een kweerslag, dus eigenlijk mijn zoon. En maar 3 opslagplaters. Nee, die man die vult hem op zijn best dat hij achterin zit en verbest op. Hij maakt rotten, hij maakt er zijn oor. Nou, dat mag hij daar haast niet, want nou, in dit eerste is er misschien een fjouwer achter. Het liep erop dat Bitgem natuurlijk nog de wand is vanzelf om die 4 eerste liek te krijgen. Want ja, Bitgem wil ik ze graag naar die finale met Ljout vorig jaar ik niet stier. Nou, we zullen even zien als ze dadelijk die 2 keer zijn pakken Ljout. Want dat zou wel benepen worden voor de Bitgemmers. Maar eerst maar even de oorpartij. Dan moet ik vertellen dat Weensum echt voor het eerst in de partij op vastsprong komen is. En dat is een wonderbaarlijk verhaal. Want ik dacht even dat het helemaal mis erin is zo bij de Weensum. We spullen het eerst achter, skinnen size voor. Dan denk je, oké, dan komt die jongen de spullen gelijk en dan doe je weer mee. Die size voorsprong die wordt totaal verspielen terug Weensum. En op size gelijk is het even Pieter Talster die de keer net passeren kon. En in verplaats van dat het dan spullen gelijk is, wordt het 3 om meer voor size Birm. Vaak zie je in het keertje dat dat een soort mentale knik is in een partij die een partoer net met de boppen komt. Maar hoe is dat voor Weensum? Want mij helpt van size Birm dat er een opslag toch weer begint te knoeien. Wordt het op size 2 Kees van de score die het kweer uitslacht. 3 om het 2. Op 3 om het 2 en 2 size. Even Pieter Talsma die het boppenslag. 3 eerst een gelijk. En op 3 eerst een gelijk in een skinner size. Johannes Boersma die het keren kind af voor de keert. En dan is op Iens Weensum van een 3 om hier en even staan. Samen terug doen naar een fjouwer om het 3 vastsprong. Met name een hek omdat het aan de kant van de scoort jongens. Maar ik maar Johannes van der Veen maar ik zei ze. Onder opslag toch weer jekkert. We hebben dat heel vaak jongen. Je hoort net alleen nog bij Size Birm trouwens. Echt bij orenpetoren. Dat het dan begint te skuren onder de opslag. Nou en dat is een verhaal weer van Weensum nou profiteert. Zij staan voor met fjouwer om het 3. Helco? Ja en Ljout mooi bang wezen dat het toch 4 weer liek wordt. Want ze hebben beide een keer gekregen. Monsieur, dat bestuurt dus dat skinner fjouwer van Bitgenooi in een zwaar vastsprong komen is. De eerste keer pakken ze wol. En dan ging maar zocht Steven Koster achterin op. Die hier wisselen met Jesse Steenstra. Maar bij de opslagbal van Hans Wassenaar ging de man die het heel goed in vorm is. Jesse Steenstra achterin staan. Hij kreeg een geweldige start. Mooi. Hij tikte die bal doorheen en mooi pakte de 2e keer. En komt de 6-12 van zijn partoer aan de hang. En mooi Hans Wassenaar op een nijl opslaan. En hij brengt hem boeten. Dat bestuurt dus bij die 6-12 dat weer één ding is wist. We beginnen hier aan het laatste boordje. Tussen Bitgem en Ljout is het nou 4 weer gelijk. Goeiemiddag. Het is Pinkster Mandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietshalversterrentocht en de boomspartij in Friendship. Sweet baby, our sex has meaning. No, this time you stay till the morning. Duvet days and vanilla ice cream. More than just one night together exclusively. Baby, let me be your man, so I can love you. And if you let me be your man, then I'll take care of you for the rest of my life. Table. Dirty dancing on top of the table. Long walks on the beach in April. Yeah, I promise, darling, that I'll be faithful. Baby, let me be your man. Let me be your man. So I can love you. For the
Zayn, wie dat. Z-A-Y-N. Hij zit vroeger in One Direction. En dit is een solo-hit. Let Me. Ja, Simone Scheffer is misschien wel de grootste bikkel van onderop. Op de tandem. Want de best nog altijd onder gong, Simone. Maar het team is al wat liefst nog wel, hè? Ja, het is het verhaal een beetje... Of is dat nummer van Dr. Anders P. van die trojka? De dodenrit. Dat er heel die in uitvalt. Ja, de dodenrit. Nou, zo slim is het net, ja. Maar bij een rijdt ze wel van alles kwijt. Hè? Een ongeluk, de lekkerband. En ja, de karavaan wacht op niemand, zei ze. Hè? De Tour wacht op niemand. Nou ja, de halve sterrentocht ik net. Dus Bartle en ik, mijn zoon en ik, wij zijn toch maar trof iets. Want wij willen heel graag op het tijd weer in Bolzert wezen om die uitsturing van u te hellen. Dat wordt heel krap. Dat kan ik nou wel voorspellen. Dus heel lang kan ik hier in bijdragen, maatje. Want wij moeten als een speer. En ik moet zeggen dat ik die laatste kilometers een beetje... Hij maakt net jaren op de toppen van mijn kunnen fiets. Want we hebben gang erin. En we moeten op tijd te wezen. Maar eigenlijk giet het krek wat de hut voor mij. En wat nog het allerslimste is... Heel tijd ben die bidons, ze zijn nou krek weer vult. Maar die bidons, jongen, die ben samar leeg. Je drinken je helemaal... Ja, ik zou net hier zijn woord mee weten, maar je drinken safvolle. En het giet er lieke hut weer uit, want het is warm. Het is echt warm om te fietsen. Maar ja, het is een leuke hobby, toch? Simone de Horstenfleur, prachtig daar in Oudemarm, Tjerme battelen op de tandem. Ja? De muziek als jij letten? Ja. Het is hier al in muziekcafés, jongen, ja. Maar ja, helaas, daar kunnen wij net van genieten. Bartle en ik stappen weer op een fiets, Erik. Bolzert wacht het. Prachtig. Ze mag nog een handje fietsen daar, voor de Oudemarm zelfs. Nou, dadelijk zullen we even in Bolzert. Want dat is natuurlijk wel een beetje de haatster van Friesland. Die op zijn Pinkstermaand. Maar eerst even naar Friendship. Eerst bij Helco Sjen. Jou het Bitgum, Helco. Bitgum heeft nog 2 punten nodig om de finale van de 114e editie van de Boomspartij in te stappen. Het weer 4 wezenlijk. En toen begon Hans Was nog mooi een boeteslag. Kwamen Keerts en ook King. Maar meest ik het perk dat weer geen de fjouwer. Die 2 Keertsen die ter Nijlijn. De eerste mist Johan Vermeulen als vermeenstopslager. Maar nou, dat hadden we het inbracht tot Jesse Steenstra. En van de Bob is dat Steven Koster die de bal retourneert. Varre Keerts dat bezit die 4 wezenlijk en 6-2. Morgen de winnaar van vorig hier. Die hing het aan Sieden Tritsi trouwens een partij hiervoor. Zien het Chamerum hin ze wel al kent. Dus niet ze maar 4 wezenlijke 6-4 achter. Toen won ze uiteindelijk nog maar alles aan de hang. Nou ja, Jesse Steenstra die nou eens een verwoestende opslagbal heeft ten opzichte van Pieter-Jan Plat en Hans Wassenaar. Dan is het Dien vanzelf en dan staat Bitgen die finale binnen. Daar komt Jesse Steenstra maar zijn oor in. Hij brengt hem er achterin bij Hans Wassenaar. Maar ja, hij docht het heel goed. Een zitbal, prachtig. Hans Wassenaar liet die bal nog vallen. Het bezit net dat hij boeten is. Hij is gewoon in. Hij kent er niet aan de wand. De winnaar van voren hier in de rol. Bitgem is de eerste finalist. En Weesum? Ja, Weesum is nog 4 punten verwijderen van een finale plakje. Om Sijsberen, Vlietendier, de finalist. Jazeker. Finalist nummer 1. Ljout is er nou al. Finalist nummer 2. Die zit van vorig jaar. Die zit ook op het randje van de deel. Want dat ben keerstermen. Het is Johannes van der Veen die het opslaan had. Die krijgt toch Weesum de 6-12 voorsprong al binnen te hebben. Dat is net weer op de skinner 6 voorsprong. Wordt het nou 6-12. Maar die bobbeslag van Johannes Boers. Maar nee, dat wordt het net. Dat wordt nog een keer. Dan wordt het dit toch nog even. Maar jongen. Sijsberen zit maar 3 om hier voor. De wie op dat stuit niks aan de hoorn. Het lieke een mentale breuk voor Weesum te wezen. Het Tjenoer stelde weer van 3 om hier achter. Nou 4 met 3 voor. 4 met 3. 4-2. Al jaar in het vadiel van Weesum. De lezen 2 keertsen. Er mat omkeerd worden. Ja, ik denk dat Weesum nou heel scherp wezen had. En dan de Weesum hier binnen Helly. En dan hebben we 2 oren finalisten als die 2 Vlietendier hier. Nou, dat is nog even een afwachting dus. Bitgem die een finalist in elk geval van de Boomspartij. En Weesum mogelijk de oor. Maar dat zijn wel wat je matten, want Sijsberen liet hem net kennen vanzelfs. Ik zei kijk al, Bolzert dus een beetje de haatster van Friesland. Dit alles te maken met het feit dat ze start- en finishplak binnen natuurlijk van die Alversterren toch, die fiets Alversterren toch. Bij het verslag jou zitten uiteraard. Dat is Bouke Deelstra. Bouke, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag Erik. Er is een bijzondere tandem bij die, heb ik me vertellen litten. U kunt de fiets een mooi plaatsje geven. Ja, dat klopt ja. Ik zie je trouwens op een schitterende locatie. Bij een wenscentrum. Daar zijn al je vlagjes. Mijn fiets Alversterren toch. Dat is een paar meter naar de finish. En daar ga ik een paar meter nog van mij een tandem. Een hele goeie middag. Goeiemiddag. En ook een goeie middag. Maar waar stier ik hier? Hoe ging het? En waar stier ik hier? Mooi Bonnie-Terestra. En Joke van Merkenstein. Ja, we hier krijgen wel even praatjes. Ik voelde me een beetje de koningin.
Ja, ik voelde me net Maxima. Ik kan het stuur loslitten en daar iedereen zwaaien, no? Wie geweldig. Wie is zo mooi. En je ook een stuur loslitten, omdat is het je man of net? Nee, dit is mijn zwager. Oh, de zwager. Ja, de kort kant. De kort kant. Ja, want Joe ben degene die het stuur je beet had. Ja, klopt, ja. Ja, onze zon is net vertrouwd. Nee, daar heeft de wel gelijk in, ja? Ja, nee, dat is net vertrouwd. En je ook nou mooi zwaaien vanzelf? Nou, iedereen. Ja. Wie zag gezellig. Ja. En iedereen wie vrolijk en blij. Je stem slaat er super van hoe. Ja, nee, wie echt leuk. Wie geweldig. Ja. Maar aan de orenkant, je hebt zijden correctie meer. Het is wel sfeer op deze manier. Sfeer er eigenlijk als mij de racefiets. Ja, volle sfeer. Ja, je denkt mooi te waan, volle makkelijk, maar dat is helemaal niet zo. Dit trapt sfeer, want dan kies je gewoon voor jezelf. Maar ja, dan is je gewoon mooi te waan. Ja, hartstikke leuk, maar je moet er wel even op elkaar houden. Ja. En je gaat net aan de sterke spierband van je zwager? Nee, ik dacht, ik doe mijn ogen dan maar even dicht. Weet je wel, als hij dan weer de bocht omgaat, ik denk, oh my god. Je moet het controle fut geven, nou? Ja. En dat is, hij valt in het peloton fietsen of juist een beetje op hemzelf? Nee, we gewoon achter de fietsen. Dat gaat hartstikke goed. Ja. Kun je rare situaties meemaken? Nee, eigenlijk niet. Nee, het was echt zo mooi. En weet je, het was zo goed georganiseerd. Overal staan de mensen, overal vrijwilligers, politie. Iedereen is vrolijk, heeft goed zin. Het was zo leuk weer. Ja, en het is hier gezellig, hè? Muziekje is er lekker bij. Je hebt in de tent ook nog even in, denk of niet? Ja, nou, we hebben de tent een bier gehellig, hè? Hebben we over het zinnen. Ja, je ook in. Ik roep het naar huis, want je bent hier in Balzert zijn. Ja, ik ben in Balzert, een kilometer verderop, dus daar kan ik bijna roepen van. Maar dat hoeven we niet, maar dat kan wel. Nee, rustig gewoon, hè? Want morgen moet je weer aan het werk ook, hè? Ja, morgen weer aan het werk. Ja, dan roept de plicht weer. Ja, maar misschien waans die, dat ken ik nog wel, maar wie moet je nou, maar de knibbels en maar de kont. De billen, sorry, billen. Ja, ik ben even lekker genietje nog. Ja, domme. Ja, ze genietje volop, Erik. Sfeer zit er goed in, dus ja, ik zou zeggen, wat hebben we hier ijs nog te klein, is lekker in Cincy. Fantastisch. De sfeer zit erin in Balzert. Oeral eigenlijk wel een beetje. Je werd al de stempelplakking in elk geval binnen. En ik in Francis zit de sfeer er goed in zetten, want daar is, denk ik, Geert, de orenfinalist nou bekend, hè? Ja, dat is verrassend genoeg. Toch Wezenburg, Robert Grovenstein, Johannes Boersma en Evert, Pieter Talsma. 2 oud-topkeertjes en 1 onstwarming talent uit Wezen. Die hier vanuit het neert eigenlijk verzels binnen het rijden best aardige keertjes. Maar er is nimmer niet in wat voor prognose dan ik dat Petoer nummer 30 neemt had als mogelijke finalist. Maar ze binnen het vol en het is volsluit terug. Dus ze staan 3 om hier achter het Sijsberum. Dan is het Sijsberum dat weer begint te knoeien aan de opslag. Maar ik aan de andere kant bij Wezen begint het al lekker te rennen. En is het mentaal gewoon sterk en rennen ze en één keer terug van 3 om hier achter naar het 4 met rijden voor we het 4 met rijden zoals komt de bal bij Pieter van der Scoort achterin, die rekken hem net lekker kinderkeers net passeren en dat betekent dat Wezenmeer de finale instapt en dat ze die dadelijk keertjes zullen zien Bitgem Vlienenwieken, ja mij Vliedendier wie het Ljout zien Sijsberum niemand nou genoegen nemen maar lietse premies Bitgem zien Wezen. Dat wordt de finale van de 114e bondspartij. Dit, zoals hij de speaker krijgt, om lieken nog kwartier voor 4 uur eindzetten zo. Daar is een goed kwartier. En die finale verzeld ik live hier bij Omroep Friesland. Maar dadelijk eerst het Nijs, maar Jan-Dirk de Haan. Vanmorgen, nee, bij Omroep Friesland op de radio. Wij stralen wij een uur langer. En daarna van Zo'n 8 nieuws. Casa Enema. Maar Erik Enema. Alle werkdagen liet ik de mooiste muziek uit Friesland jaren. Van de heel vergeten pareltjes van de Friese Bries uit de jaren 80. En nagelnije opnames van Frieske bands en artiesten. De Friese muziek stiert als een koers. Casa Enema. Vanmorgen tussen Zo'n en 8 nieuws. Nee, wij stralen wij. Bij Omroep Friesland. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? 555 euro korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Tilburg naar Eindhoven op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op tweede Pinksterdag geopend. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Heerenveen. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl.
Nu bij Stella, de e-bike proefritweken. Maak kennis met alle nieuwe Stella e-bikes en maak een uitgebreide proefrit. Profiteer van kortingen tot €650. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stellafietsen.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Bezoek een van de Stella e-bike testcenters. Maak een vrijblijvende proefrit en profiteer van hoge kortingen. Alle e-bike testcenters zijn op Tweede Pinksterdag geopend. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Exact, 11:05. Tijd voor het Frieskenijs. Hier is Jan-Dirk de Haan. Goedemiddag. De politie die had juist een beskonken inwoner van Leeuwarden uit een wel heel nieuwe positie helimatten. Die man die waard om jouw zoon achter de hoven aantroffen, maar zijn holen in een mierennest. De man die ziet het zin bij hem en wie in een diepe sliep. De politie had hem al wekker maken en had hem van zijn eigen veiligers naar huis gebracht. De man die had wel een proces verbaal meegekregen. Voljaarde vereniging Natuurzang in Leeuwarden is er haast net meer. Op 31 december bestaat de club van vogelleefhouders haast 80 jaar en dan komt er een eind aan het bestaan van Natuurzang. Op het hoogtepunt in de jaren 80 waren er meer dan 200 leden, maar er zijn nu nog maar zo'n 40 van oer en die leden komen nog wel bij elkaar en dit dan ik wel smoek. Maar daarvoor alleenig is de vereniging net opruchten in 1939. Waardeloos natuurlijk, maar ja, dat zeg ik. We zijn geen vereniging om sociale vaardigheden uit te dragen. Het is, als je een ledenvergadering hebt en er komen dan 10 mensen waarvan er 8 geen vogels hebben, dan denk je, ja, wat zitten we hier te doen? En intussen zijn de eerste deelnemers alweer waarom in Bolzert, maar de eerste fietsers bij Van der Molen Petit begon maar haar tocht bij de Friese Alversteden Del. Lieken ze altijd wie de start al om 4 uur in Bolzert. Daar is dus ik bij de finish. Het startschot waard Joentrog Maarten van der Weijden, Olympisch kampioen lange afstandszwem. Nou, daar gaan we, dames en heren. We gaan naar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En heel veel plezier, geniet. En zij komt dat dus van hem aan. En via het grootste deel van de deelnemers van de fietsalversterrentocht riet die tocht joh het maar licht materiaal. Alleen hier en is nog een transportfiets of een widowfiets in het echte zien. Verslagjouwer Afke Boven trof jette deze uitsturing een man met een fiets uit 1984. Hij hier die fiets jet iets won bij een marathonwedstrijd op het ijs. Dit wordt aan teken, dat vind ik wel leuk om daar de Elfsteentocht op te fietsen. Maar is dat dan net extra zwier? Nee. Want ik heb wel een keer of 4 morgen ik op een tandemfiets. Nou, dat is echt zwier. De 2400 deelnemers zonder de Alversterrentocht van Motors die komen je het opvallend let waarom bij de finish, zei Marielle de Veenstra van de organisatie. De deelnemers begonnen van een morgen om kwartier voor zo'n in Leeuwarden. En gewoon waar binnen eerst dan om kwartier voor in dan weer waarom. Maar je hoort bloot het nog lang stil. Het is prachtig weer, dus iedereen doet er wat langer over. Ze pakken allemaal een terrasje, drinken wat. Dus het begint nu een beetje binnen te druppelen, maar het overgrote deel moet allemaal nog komen. Ja, en dan ben we automatisch al bij het waar. Vanmiddag hebben we temperaturen van 24 tot 25 graden, meer dan 6 aan 22 graden. De wind is matig, komt uit het eerste land, maar het eerste, maar aan de kust zit een krachtige wind. Dus dat betekent toch wat, dat laatste eindje. Joen nog lang warm, vannacht zakken het kwik 9 graden al van 12. Morgen opnieuw simmertemperaturen 22 tot 23 graden. En zo blijft het deze week. Woensdag 6 zinnen, 23 graden, donderdag 24 graden en vrijdag 22 graden. Oké, dank u wel. Jan Dirk. Denk ik intussen even nog na hoe dat bericht van die man met zijn holle in het mierennest. Ja, dat is toch een gouden bericht. Je leeuwt toch gast net. En toch let de politie u echt weten. Het zal wel weer wijzen. Ja, of het maar een 21 mei grap wezen. Dat ken ik toch. Hier ga je er blij door? Ja, met Joke van de Zonnebloem. Kunnen wij vanmiddag jullie tijgers lenen? Dan gaan we even langs bij Annie in Schiedam. Die heeft ze al zo lang niet gezien. Sorry? Annie wil graag naar de dierentuin. En dat wordt lastig met haar fysieke beperking. Maar als de tijgers niet naar Annie komen, gaan wij met Annie naar de tijgers. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Ik ben de beste kandidaat voor deze job.
Dextro Energy? Want flexibiliteit is mijn tweede natuur, ben een snelle denker en zoals u ziet heel representatief. Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Erik Enema. Pinkstermandy. Omroep Friesland. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Promis le soleil en hiver et en arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces. Tu m'as promis. Promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé. Tu m'as promis les noms des Mozart, pas des plats cassés. Tu m'as promis d'être terrain, j'ai eu pour cette trimballée. Tu m'as promis. Je ne sais pas ce qui se passe, mais je sais pourquoi on m'appelle Mademoiselle Pas de Chance. Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu es fou. Ingrid, wie dat? Het is een Italiaanse zangeres. Ze zong in het Frans en een beetje in het Engels. Dan krijg je zo'n hit als deze. Omroep Friesland. Pinkstermandy. Nou, ik heb eens eventjes bolzerd. Ik zei het al heel tijd. Dat is een beetje de haatster van Friesland. Op deze Pinkstermandy. Maar die fiets alweer toch. Bouke Deelstra is daar. En dan is een bekende Fries bij de microfoon bekloven, hè? Ja, nou ja, dat is hij wel, ja. Stefan Rekker. Jij bent een bekende Fries.
Oh, dat valt mooi. Die deelnemers zijn volle belangrijker geworden. Ja, dat is weer ja. Maar die deelnemers, hoe is het daarmee steld? Nou, vrij goed. Wij hebben nog een dikke 2000 binnen. Maar ze hebben wel last van de wien. Hè? En het is toch wel redelijk warm. Dus ze moeten ook nog blijven drinken. Dus bier is mooi en het wel wat het van. Ja, want wat meer krijg ik een volle rit, je krijgt ook nog een ambulancedel. Weet je wie dat? Ik heb het lijst net mooi gekregen. Maar sowieso de ambulance ritten en het valpartijen binnen meer dan vorig jaar. Jawel, hè? Hoe volle ga je er ook om? Ja, het exacte aantal net. Maar gelukkig bij die meeste valpartijen vol is nog mooi. Het aantal ambulance-ritten is ongeveer gelijk op dit moment. Ja. Dus, maar de valpartijen op zich ben wel meer. Ja, ik slimmer ongevallen dan nog in die zin? Of, Nou ja, hetzelfde is wel normaal wat de Brutse ding. Die tot nota weet je. Hè? Dus, ja. En de bier is mooi, net gewoon er ook. Ja, want en wat voor denk je binnen Tom bij de biersmijn? Is het dan volpartijen of ik meestal die... De omroepers die zeiden de hele tijd, je mag ik nog drinken. Binnen dat ik zaken met meestal snoren in het droegte. Ja, het droegte kun je natuurlijk valpartijen krijgen. Dan krijg je nog zwaardere verwondingen. Dus wat binnen, ja, de botbreuken en dergelijke. En wat ribben die kapot binnen. Dus dat is ernstig genoeg. Ja. Hij zelf, hij is ook wel eens mijn fiets. Ja, zeker. Ja. Ik heb 23 keer mooi fiets. Ook hoe zitten? Nee, ik heb diverse overstanden, dus ik heb wel een beetje ervaring. Nee, weet ik nog. Want ja, uiteindelijk, het is hier wel een groot feest. Het behalve dat ik Erik Enema de presentator krijg. Het is een beetje de haatstad van Friesland, hè? Nou, op fietsen nou even natuurlijk, Joert. En het is natuurlijk fantastisch waar, dat doe ik een heleboel. Dus de meeste meer gezellig. En dat is het hele weekend staat het weer bij de step, bij de ultraloop en alle festiviteiten. Dus hier een groot feest. Nou, die ultraloop heb je nog net in, kijk ik. Nou, ik heb net mooi georganiseerd, ik heb net mooi in. En dat doe ik nooit. Nee, dat is wel heel veel respect natuurlijk. En de sfeer anders rintje voor het vlekkeloos. De tent stiert mooi en de mensen rennen mooi naar binnen. De tent zit schitterend. De deelnemers die nou binnen ben dik tevreden. Ik hoor de organisatie, de volle vrijwilligers. Dus hier een groot feest. Nou, even een steekproefje, hè? Even zien hoe de stemming er is. Je ziet de hele dag lekker in het Sintje vlak voor de finish. Hoe is de sfeer? Ja, heel erg goed. Ja, heel erg goed. Ja. Hij je net zoiets van jezelf even mij fietsen matten? Mijn man die fietst mee, ja. Oh, ja, dat is de 18e keer. Jouw afvaardiging. Ja. Hartstikke mooi. Is de man al op de finish? Nee, nog niet. Nee, dat moet nog komen. Hij moet nog komen. Maar ik wacht even lekker. Geniet je ervan? Ja, heerlijk. Ja. En wat is er nou mooier dan even wachten in het Sintje? Ja, ik sluit er maar wel met jou, Erik. Maar het is je wel heel noffelijk. Ik kan me zo voorstellen dat het met jou in de studio toch krijgt wat oors is. Het is hier reuze gezellig. Maar net zo gezellig als die Bols vanzelf. Want het is lekker in het Sintje. Maar ja, dan met 2000 uiteindelijk die binnen. Dat betekent dat er nog een hele kloft komen mat. En ze hebben al wel wat les van de Wienjet met Stefan Rekker. De organisator van de Alberstede, dacht Bolsezen. En ik die zinnen. Nou ja, dat soort elementen spelen het mij op zijn dag. Als je hoort, en dat vinden muziek in Staren. En daar is Timo Jepkema. En daar is ik op feest aan de jaren. Ja, daar is het feest, Erik. Daar is het nou nog lijstje voor die mensen op een fiets. Maar inderdaad, dat zwieren stik, dat mag nog komen. Dat mat azen nog op een zeediek. Bij Warkum, op die diek, daar gaat het on. Dat hebben we van verschillende mensen al jet. Daar stiet die wind er dwes op, ja, en daar krijg je toch even lastig. Maar hier is nog even die mentale stiepen voor al die mensen die hier binnenkomen. En er wordt natuurlijk omraakt, tankt. Er wordt wetter in de bidons getten alsof het een lieve lust is. Ja, het is een lieve lust. Nu nog water, straks bier. Oh, straks bier. Straks bier. Ja, gesponsord door Knook Totaaltechniek. Oh, je begint direct maar even reclame te maken. Maar joh, maar even meenemen. Waar ben je het al, hè? We zijn uit Purmerend. Uit Purmerend, oké. Kijk eens even aan. En u zit hier, u dacht we moeten maar even uitrusten, even hier lekker een beetje... Doen, nog serieus nu, hè, aan de koffie en aan de cola. Ja, ik zie het, ja. Dus we hebben nog 30 kilometer knallen. Ja. En dan gaan we ervoor. Nou was er één iemand net die maakte een foto van een groep. Waar gaat die foto naartoe? De foto die gaat naar de thuisfront. Ja, hè? Ja hoor. Krijgen ze iets een beetje mee van het feestje hier in Friesland? En ik heb net een videootje gemaakt voor de jongens in Amerika. Dus dat wordt helemaal goed. Nou, ik heb het in de gaten. Hij vertelde me net, nu nog aan het water en ook koffie, maar zometeen straks dus in Bolzert aan het bier. Ja, uiteraard. Uiteraard ja, zelfs. Ja, heel snel fietsen nu. Oké, ja. Het wordt wel zwaar, denk ik, straks op die dijk, hè? Richting we gaan achter hem hangen. Oh. Ja, hij houdt alle wind weg. Dan moet het helemaal goed komen. Ja. Goed, nou ja. Sfeer zit erin, Erik. Maar ja, ze ben je toch wel een beetje benauwd. Al gaan ze de stiekem, maar die koffie en cola op en de vul die bidons. Toch wel vertrouwen in dat het alweer goed komt en dat elke in Bolzerton komt. Super. Nou, bedankt en werk zien jullie. Ja.
Ja, de sfeer in Starum. Even een terrasje pakken. En dan maai dus nog die 30 kilometer in de wien op. Ik weet het, ik hier net niet in. Maar goed, ik hoor naar de fietsen. Want ik mag hier gezellig zitten. En dat is ik prima. Want dat is ik leuk om te doen. En dan heb je bijvoorbeeld ik eens even contact met Piet Veldman. Goedemiddag, Piet Veldman. Ja, goedemiddag. Op een Solex. Nou, op de Solex. Ik de groep Solex een begeleiding. Ik zit zelf op een motor. Oké. En hoe gaat het met de Solex-rieders? Want je hoort de ploeg een beetje bij me komen, Kleo, hè? Ja, dat is wel eens een keer dat er wat langer binnen. We hebben nog een soort lijke band. Maar verder gaat het knap. We zijn ook correct weer in de groep en ook correct weer in de morgen. Ik sting ook correct nog even. Ja. Maar de zaak watervol bekeerd, want het over het plantje, we hebben ooit uitgestaan, met die naar Fontein komt, ja. Dat is alles lukken. En dat zien we ooit altijd. Oh, oké, de Eastfontein komt er natuurlijk. Hé, je rieden een orenroute, hè? Ja. Hoe ziet die eruit? Ja, we gaan alweer hoe dan behoorden. Hulk Riepers zijn 4 kamer geworden, we nooit naar het sector. Oké. En hoeveel deelnemers hij hem om die Solex al zeggen, toch? Nou, een dikke 80. Oké. En aardig wat lekker man, Jerk wel. Ja, de familie hebben aardig voor de jongens heel lekker in. Hoe ken dat? Ja, hoe ken dat? Misschien de andere band maar op, want dan tiet net het spul van Vasky, maar... Ja, je zoon hij het materiaal wel goed prepareerd voor deze tocht? Nou, die gaan wel in de oren net, er zit nog verschil in. Dat Jerk wel, ja. Dat is altijd... Dat gebeurt ook wel, dan wil je zo leuk ziet hard hellen en direct maar rijden. Ja. En dan is de houdbaarste hellen dat ja of nee. Ja, dan kan je haast wel voorspellen wat er gebeurt. Nou, Claire, maak je verder geen ongemakken? Nee, verder geen ongemakken, het is heel goed jongen. Ja, en prachtig waar. Ik voor je natuurlijk. En prachtig waar. Ja, dat is schitterend, ja. Hey, hoe let ken de mensen die erheen willen bij het WTC-terrein in Ljouwert de Solex en des een beetje verwacht? Ja, Jelwe Saarzen, een kwartier van Saarzen denk ik. Ik denk wel lang je goed Jelwe over de 3 kwartier naar werk hebt. Oké, nou, Jelwe Saarzen, een kwartier van Saarzen. Ja, van al Jelwe Saarzen, dan ga je naar mijn stingen en er gaan achterin. Ja. Even wuiven naar de Solex, en altijd leuk. Ja, altijd leuk. Hey, een heel soort succes, doe voorzichtig. En nou, we zijn aansluit even bij hem, denk ik, af Jelwe Saarzen heen, dat je hem onkomen hier in Ljouwert. Ja, nee, best. Piet Veldman, bedankt hè. Ja, oké. En goeie reis verder. Nou, goh, wat binnen wat steden, wat binnen wat dieken, wat binnen wat lekker banden, Joert. Wat hebben we wat wien, wat hebben we wat zinnen. We hebben de Doobie Brothers, Long Train Running.
Friesland. Pinkstermandi. Ja, in 1973 weer Long Train Running van de Doobie Brothers. En ik toen water al fietst in het rand van die fiets Alversterre toch op Pinkstermandi. Want dat gebeurt al soms jongetje tolven. En ik als toen jongetje tolven komen ze daar in Oude Maremdel. Liek het mij. Toen weer Afke nog net. Die wie er wel, maar net in Oude Marem. Maar die maakt het nou het feest er echt mooi, hè? Het is hier de Dubliners komen voorbij hier op het podium. En wat er nog meer voorbij komen, dit is zo'n moment dat je even heel blij wordt. Want dan sta je, als je al die fietsers voorbij komt en denk goh, wat ben die mensen sportief. Maar gelukkig ben er ook een paar die mijn familie vertegenwoordigen. Dat ben twee neven en mijn achterneef, Peter, mijn volle neef. Jongen, het gaat mens, zei ze. Vertel even. Ja, we gaan steeds met het nou, hè. We hadden dit met wat honger en we gaan op het laatste steekje nog even. Wat voor dip wie dat? Ja, de volle train denk ik en dan bekt het die op, hè? Ja, die trainingen al een keer. Te min train, dus begreep ik. En wat te het begon van de morgen? Te het begon, dat ging te lekker van een dakkenbouwen. Tot er nog een riep ging begonnen en toen hadden we lekkere macaroni gewoon van de sip. En dan heb je dat echt even uitnemen. Nee, de macaroni van tante Sip ging je hem eigenlijk gewoon even op de bank maken. Ja, hier met op de bank maken, nee, maar we wonen weer verder, dat gaan we net niet in. Dus, maar we hopen je dan verder, we zijn het laatste steekje, dat komt wel goed. We zitten er net meer in. Nou, dat is de spirit. Erik, jongen, dan wist je mij die heid aan het fietsen. Dit is de eerste keer. Ja. Hoe bevalt dat? Ja, die heeft wel goed volgens mij. Je bent nog harder topfit, of net? Ja. Hast je een prutte traind? Nee, ik kan maar 2 keer trainen. Oei, en viel dat nou echt? Nee, eigenlijk niet. Wat verdorie, hoe relaxed is dit? Ja, dit is de jonge generatie, Erik. Die doen dit nog zo. En had ze iets van, nou, dit vind ik wel echt zo leuk en gezellig. Dit doen we nog een keer. Ja, ik vind heel steentocht zelf wel leuk, ja. Want valt heel wegfietsen. Dit staat in archieven nou, hè, van de omroep. Dus het staat genoteerd. Wie zullen die volgend jaar je werk? Ik even deze kant op. Gert, hoe is het met die? Ja, jongen, het gaat heel goed. Maar doe fietst hem vaker, of net? Ja, ik heb hem wel vaker fietst, maar ik heb hem nog steeds zo hier net met die in. Oeh, ja. En wat zeggen ze de kuten ervan? Ja, die protesteren al een beetje. Ja. Maar de finish die komt eraan? De finish is in zicht. Nog zo'n 40 kilometer volgens mij. En we hellen dat gewoon. Ja. Maar op gewoon daadkracht of ik wel op de spieren? Nou, puur daadkracht. Puur daadkracht. Ja, puur en is het nou echt leuk? Geniet ervan? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Het is heel mooi waar. Het is met de wien prima te doen. En de sfeer is overal super goed. Dus nee, het is heel leuk om te doen. En zit er dan aan zijn weer een tussenstop van Sijs hier tussen? Dat wou ik net eens zeggen. Dat weet ik niet. Nee, doe wist nou, ik had zin Erik zijn, het komt in de archieven en dan horen we hem erom. Maar, dus ik weet het net. Nee, wij doen hem vast nog een keer. Ja. Nou, dat is goed, nice. Zet hem op nog even. Hoor die familie eren in stoon, hè, want ik verwacht je wel wat van je. Dank u wel. Nou Erik, zie je even verder en dan denk ik, nou, dan hebben we het met onze familie wel weer goed dienen en dan kan ik je wat steen blijven gewoon. Het is mooi, dan kerst bij de volgende Jerisfeestjes, kerst ik nog eens even weer op Romschen. Op zo'n juist. Ja, precies. Onvoorstelbaar. 15.000 deelnemers en zij treffen de familie daar weer in Hardemarm. Nou, wat doen we nog even? Een stukje mooie muziek. Wat is dit van? Omroep Friesland. Seconden liep je uren, het wordt een lange dag. Urenlang aan het vechtje, voor mijn gedachten op een rij. Uren liep je dagen, een week ze worden hier. De kosmische kalender, zijn tijd kan net zo vier. Alle keer emotie, maar de snelheid van het licht. Het is eigenlijk bijzonder, wat een gedachte mooi docht. Roem de klok van ergens, van tijd nog in besef. Hoe eigenlijk eerlijk wezen, maar ik zie je nog te leven. Wees toch maken voor mij. Verlos me van mijn gedachten, leef me vrij. Oh, wees toch maken voor mij. Verlos me van mijn gedachten, leef me vrij. Twijfels om twijfels, en ze ken je heel veel gaan. En daarna weer hoe twijfel je, dan weet je het niet meer.
Wat zou ze van me denken, zo zij hetzelfde. Ik ben mijn eigen psycholoog, een dagelijks spiekergek. Gevoelens onderdrukken, en soms zit dat onbewust. Maar ik weet nou het verschil, tussen liefde en lust. Zaak je dat in het leven, en is eigenlijk net gek. Want voordat je het leren, kun je snoeien op je bek. Bist du maken voor mij? Verlos me van mijn gedachten, liet me vrij. Oh, bist du maken voor mij? Verlos me van mijn gedachten. En het viel als je een lien. Heb ik mezelf ervonden, druk stoom ik op de riem. Bist du maken voor mij? Verlos me van mijn gedachten, liet me vrij. Oh, bist du maken voor mij? Verlos me van mijn gedachten, liet me vrij. Bist du maken voor mij? Bist du maken voor mij? Verlos me van mijn gedachten, liet me vrij. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op dij. Van de morgen binnen ze uiteenzet. De 15.000 deelnemers van de Fietsalversterrentocht. Omroep Friesland docht verslag. De hele dag. Op radio, televisie en internet. En jong van 6 uur aan, alle horen de hechtepunten op tv. Alles hoe de Fietsalversterrentocht. Joet bij Omroep Friesland. Wij zijn trots op Teun, Marije, Jelle, Gerard, Anouk, Koen en alle andere 2000 uitzendmedewerkers die elke dag namens Abiant aan de slag gaan. Abiant is een van de grootste uitzendorganisaties in het noorden. Ook op zoek naar een baan? Kijk op abiant.nl. Ook voor vakantiewerk. Abiant, dat komt goed. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waar dan ook naartoe, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. De Campina Open Boerderijdag komt er weer aan. Ontdek op tweede Pinksterdag waar de kracht van Nederlandse zuivel vandaan komt. Laat zien hoe snel je bent op de Boerenstormbaan. En meet je kracht met melkbusheffen. Toegangsgratis voor het hele gezin. Kijk op Campina.nl voor de boerderij bij jou in de buurt. Sterk met Campina. Zin in een adembenemende rondreis? Ontdek nu ons aanbod op Kras.nl. Nederland heeft een guur klimaat voor spaarrente. Net boven nul. Stuur je spaargeld op vakantie. Naar landen waar het wel lente is voor je rente. Hoe je zo'n zonnige rente krijgt? Makkelijk en vertrouwd via Pink. Dat is het nieuwe sparen. Met één account bij diverse Europese banken. Bekijk de spaarvoorwaarden en alle rentes op pink.nl. Garantie. Het is ontzettend belangrijk. Bij Belisol begrijpen we dat maar al te goed. Daarom krijgt u bij ons niet alleen de beste kozijnen en deuren, maar ook nog eens 20 jaar garantie.
Meer info op belisol.nl. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Ja, het zijn waanzinnige kortingsdagen bij Woonexpress. 10 dagen lang 10% korting bij het grootste Nederlandse woonwarenhuis. En vandaag is je laatste kans, dus kom naar een van onze 11 winkels of ga naar woonexpress.nl. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Dit is Maud Schreurs met het NOS Journaal. In de Democratische Republiek Congo is het inentingsprogramma tegen ebola van start gegaan. Verplegend personeel en iedereen die in contact is geweest met een ebola-patiënt wordt ingeënt. Dat gebeurt als eerste in de havenstad Mbandaka, waar 1 miljoen mensen wonen. Daar zijn al 4 gevallen van het dodelijke virus bekend. Doordat de ziekte zich in een stad verspreidt, wordt het moeilijker om het virus te bestrijden. In totaal zijn in heel Congo al 27 doden gevallen. De Wereldgezondheidsorganisatie WHO is bang dat het ebola-virus zich verspreidt naar de hoofdstad Kinshasa, waar 10 miljoen mensen wonen. Op Hawaii is een giftige gaswolk ontstaan door lavastromen van de vulkaan die daar is uitgebarsten. De lava is in aanraking gekomen met zeewater, waardoor een chemische reactie is ontstaan. Daardoor is een gaswolk ontstaan met zoutzuur. Bewoners worden gewaarschuwd meteen naar binnen te gaan als ze hun huid voelen prikkelen. Het zuur in de wolk is net zo bijtend als verdund accuzuur, zeggen deskundigen. Sinds de uitbarsting van de vulkaan zijn 2000 mensen geëvacueerd en zitten 300 van hen in schuilkelders. Damascus en omgeving zijn volkomen veilig verklaard door het Syrische leger. Generaal Mayoud zei op de Syrische televisie dat de hoofdstad en omgeving voor het eerst sinds het begin van de burgeroorlog in 2011 weer volledig onder controle staan van de troepen van president Assad. Er zouden volgens de generaal de afgelopen maand nog meerdere IS-bolwerken zijn veroverd. En het vrouwenelftal van Ajax is opnieuw landskampioen geworden. De ploeg won in de voorlaatste ronde van de competitie met 2-1 van directe concurrent FC Twente en is niet meer in te halen. De voetbalsters van Ajax veroverden vorig jaar ook de landstitel. Het weer op veel plaatsen zon bij 22 tot 26 graden. In het zuiden is er meer bewolking en daar kan een regen- of onweersbui vallen. Morgen en de dagen erna verandert er weinig. Het blijft zonnig en warm, met later op de dag kans op een onweersbui. Dit was het NOS Journaal. Bij de zinnen erbij. Dadelijk keren we hoe het verder komt met het wapenbeeld van Piet Paulusma. En de finale van de Boomspartij op het Chocolon in Frencher is krek van start gegaan. Ik derroer vanzelfs meer. En vanzelfs die fietsers, hè? Select Windows komt met de vraag: hoe woon jij? Werken, sporten, met mijn vrienden op stap. Dus ik heb helemaal geen tijd voor het schilderen van mijn kozijnen. Daarom kies ik voor onderhoudsarme kozijnen. Ik bedoel, zelfs het schoonmaken laat ik aan mijn glazenwasser over. Hoe woon jij? Select Windows, omdat iedere woonwens anders is. Keukenkopers, opgelet! Tot en met tweede Pinksterdag is code geel van kracht bij Keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens code geel kans op een gratis Volkswagen Up. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Bezoek de Select Windows showroom van Select Windows Drachten in Drachten en laat je adviseren. Zeg, gebruik jij de app van je bank al? Dat is heel makkelijk en super safe. Je logt in op de bankapp met je persoonlijke code en doet je bankzaken. Je gegevens worden versleuteld verstuurd en als jij vergeet uit te loggen, doet de app dat zelf. Dus, bankieren met een app, dat is net zo veilig als het web. Meer weten over bankieren met een app? Kijk op veiligbankieren.nl. Ik was zo blij met die taallessen. Jij hebt het recht goed te doen. Taalles geven aan nieuwe Nederlanders bijvoorbeeld. Zo vergroot je hun kans in de samenleving. Meer kansen staan op kansfonds.nl. Kansfonds. Geven om een ander. Bij Renault zijn het de Business Deal weken. Tot en met 27 mei het moment voor de zakelijke rijder of ondernemer voor de beste deal. Daarbovenop ontvang je bij aanschaf of lease van een nieuwe Renault bedrijfswagen of personenauto ook nog eens een cadeaubon naar keuze tot wel €750. Deze deal laat je toch niet lopen? Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Meer kansen staan ook in het gratis kansboekje. Dat download je op kansfonds.nl. Het hele jaar door kamperen?
Dat doe je natuurlijk met Vrijbuiter. Pinkstermandy. Erik Enema. Zo knallen we het zingende hoeren van deze extra uitzending van Omroep Friesland in de fietsalversterentocht vanzelfs. Maar het keert de boonspartij in Frencher op het Chocolan. De finale is een kwartier, 20 minuten lang begonnen. Die is dus een Bitgem en Weensum. En daar is Helke Broesma bij. Het is eerst een lik en twaggelik, dus er is nog geen teken in de strijd. Het belooft een spannende finale te worden. Houden we dat scherp in de gaten vanzelfs. En onder hok voor waarsomstandigheden speelt die finale. En dat fietsen vanzelfs hem ouw. Piet Paulus, maar goeiemiddag. Ja, goeiemiddag Erik. Zinnen en wien, dat is eigenlijk een beetje het kenmerk van Joert, hè, van het waar. Ja, en warmte. Hè? Als dan juist naar de actuele temperatuur. Die luidt zo'n bij de 20 graden niet naar het eerste. En die luidt zo'n 23, 24 graden in het orenpad van de provincie. En 24 graden al rond in het zuidelijke pad van de provincie. Nou, dan gaan we even naar de wien. Want die speelt ik een haatrol. En de wien schrijft fjouwer. Op de meeste plek nu het eerstelijke ruchtgemeen. In het kustwaardgebied bij Vlagen de Vief. En hetzelfde geldt voor het uiterste zuidwesten van deze provincie. Nou, 6 pultjes. En zijn bloed de zinnenbloed erbij. Voor de fietsers een matige wien. Meestentijds uit eerstelijke ruchtgemeen. Die kan al gewoon de kust uit toch eens even vrij krachtig wezen. Dan de temperaturen. Joen om zo'n 8 uur hinnen nog zo'n 20 of 21 graden op de plakken. En dus warmte. Nou ja, als we dan naar morgen, dan hebben wij morgen, ik alweer een dag met simmerwarmte. We komen morgen uit om het bij de 23 of 24 graden de meeste zinnen van Nederland en een matige en vrij krachtige noord-noordoostenwind. En waasje en tongetje en vrijt bloedt het warm en bloedt het volop simmerbaar. En volgens mij bloedt het bij u ziek droeg. Omroep Friesland. Pinkstermandy. De fietsalversterentocht. Omroep Friesland. One day here, the next day gone. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside the darkened door where blues won't haunt you anymore. With a brave heart free and lover's soul, come ride with me to the distant shore. We won't hesitate, break down the garden gate. There's not much time left today. Life is a highway. There was a distance between you and I, a misunderstanding once, but now we're looking in the eye.
Tom Cochrane wie dat. Een Canadese artiest. Life is a Highway. En die zang het succes. Dit noemen zeker in zijn eigen land. Canada, dat een stuk dik. Tom Cochrane's Life is a Highway neemt eens naar dit feestje. Zeg ik het dan. Nou, Stavier is Bouke Deelstra natuurlijk nog net. Er is nog net een, ja, misschien wel een Deelstra's Highway ooit. Had die gerut werd misschien wel in Bolzert. Bouke, de duizenden rieders die komen ze staan gewoon daar binnen, denk ik, hè? Ja, dat rent je lekker terug. En ik ben nu bij de meesten die het stempel krijgen. En dit is een meneer uit Limburg volgens mij, hè? Nee, wel. Bij Den Bosch. Den Bosch, oh. Dat, dus ja, we komen elke al 34e keer dat ik hem nu herreden. Oorspronkelijk kom ik uit Friesland, maar ik heb mijn vrouw ontmoet op fietsvakantie. In Italië en nu fietsen we elk jaar de Elfstedentocht. Dus je versteent het Fries wel? Ja, ik versteer wel Fries, ja. Maar ik kom uit Leeuwarden oorspronkelijk, dus heb ik 38 jaar woon, dus dat... En nou jij erop dat je al dat volle mensen rijdt een stempelkaart kwijt. Ja. Nou, ik moest jou er even op wezen. Ja, hak mazzel, ja. Ja, dat wij op een vlier. Tot hetzelfde geld had ik een medaille gekregen, dus... Nou ja, goed, maar dat is zo maar weer, het kan zomaar gebeuren, want je had dat gewoon in je eigen douche of hoe werkt het? Ja, ik heb een mapje van de Tour Frisia, ik ben steeds lid van Frisia. Oh ja. Dus ja, ik ben toch nog wel een beetje Fries. En de vrouw die komt uit Brabant? Ja. U verstaat denk ik geen Fries dan? Of, ik versta geen Fries, nee. Maar jullie verstaan waarschijnlijk ook geen Brabant. Nou, een beetje houdoe, hè? Houdoe en bedankt. Ja, precies. Ja, dat klopt, ja. Hoeveelste editie was dit voor u? Want uw man heeft het 34 keer gedaan, zei net. Ik zal eerlijk zeggen, ik heb de 20ste keer gefietst, maar ik heb een keer voor iemand anders gefietst. Oké. Dus ja, ik maak nog niet naar de 20. Dus hier staan allemaal stempelposten, hè? Maar dit is voor mensen die geen bijzonder moment meemaken. En dan verderop staan echt voor 10 keer, 20, 30 tot aan 60 keer toe. Ja, 65 keer las ik in de krant dat. Dus volgend jaar mag u daar wel naartoe? Dan moet ik naar de 20, hè. Dus dat doen we maar, denk ik, hè. Nou, mooi. Ja, we moeten het wel even erin houden, of niet? Ja, we houden het erin. Dat is een mooie traditie, toch? Ja, hartstikke leuk. Ja. Ik ben eigenlijk ook wel even benieuwd hoe het met de stempelaars gaat. Hoe is het met jullie hier? Ja, prima. Ja, wie kan wel bij Fries praten, denk ik? Ik kan geen Fries, ik kan wel Fries verstaan, maar ik kan het zelf niet spreken. Ja, maar het rent je wel lekker terug, of net? Geweldig, ik doe dit al jaren en ik vind het nog elk jaar heel erg leuk. Ja, want je zit nou, ik tol veel op een rietje ongeveer stempels in deel, maar het ben alleen maar vrouwen. Is het nou een vrouwensklusje? Ja, tot nog toe heb ik ook altijd veel met vrouwen hier gewerkt, dus ja. En dat peppelt wel lekker terug, zo. Ja, en ik feliciteer ze allemaal en als ze vaak gefietst hebben, neem ik mijn petje voor ze af, dus. Oké. Krijg ik nog tuten of dat nog correct net? Nee, dat hoeft ook niet, al die bezweette gezichtjes. Soms zijn die kaarten ook allemaal zo, maar ja, dat hoort er allemaal bij, hè. Beetje zwitterig. Ja. Daarom. Nou, hey, protte willen en succes nog met het stempel. Hopelijk krijg je net een soort van muisarm, maar dan met het stempel in, hè. Dat valt wel mee, hoor. Nee, dat is genoeg. Nou ja, goed Erik, het stempeltje wel lekker terug, zoals jij kent. En de sfeer, ja, zit er goed in. Ik in de feesttent. Ja. Houdoe. Houdoe. Een Limburger uit Leeuwarden, die dik machinevrouw uit Brabant aan het fietsen geweest. En ze hebben er natuurlijk duizenden verhaal van al die duizenden rieders die die laatste stempel daar helemaal in de tenten daar in Bolzert. Nou, eens even hoe het is met de finale van de Boenspartij tussen Bitchem en Weensum. Helke Broers, maar is er al wat tekening te zien? Nee, eigenlijk nog net. De eerste wordt ze gewoon vlot naar je Bitchem. Toch een serie zitballen van Jesse Steenstra. Dus daarna zei ik leek, toen miste hij hier de stiepen van Dikke Keers. Maar sloeg de bal voor eerst in de leek. Ze kwamen wel met 2 minuten voor. Maar nu is het toch een krek en kweeopslag van even Pieter Talsma. Dat hij bij een 6-12 vastsprong. Ooit zien ze dus op spelende leek al komen. Maar dat is de tussenstand. 2 minuten voor Bitchem in de eerste. En 6-4 punten voor Weensum. Ja, we moeten heel skoft waarom in de historie dat Bitchem het won. Een jontje 46 van het laatste. Een jontje 24 in de dik. En jontje 1. Ja, wie kent ze net. M. de Vries, G. Wassenaar en A. Groeneveld. Die wint toen de eerste die het voor Bitchem de Boonspartij. de Vries voorouders, hè? Voorouders enzovoort. Hè? Dus daar kan ze misschien wat meer van vertellen, Geert. Maar die in elk geval, die win de eerste. En Weensum won hem 2 keer in jontje 73, jontje 78. Daar wie onder oren in jontje 78 zaken erbij. Ja, het zou mooi wezen, want je steekt wel een soort ouderdom, een oude keersroutine op het veld vanzelf. Wat we bijvoorbeeld zien aan de kant van Bitchem. Meester de Vries
Vries, om daar even op rond te komen. Want er wordt een keerslijn, dus er moet even wisselen worden. Op spul om het eerst voor Bitgem en Sais gelijk wel een cruciale slag dus. Mensen de Vries, dat is de voorvader van Tjesse Steenstra. Even in Siekje en Memmes lijn, zal ik maar zeggen. En dan komt erop dat het een vol oerpaken van Tjesse is. En daar, zo zeggen ze, komt het keertjesbloed van Tjesse echt wel degelijk bij. Hij woont trouwens echt 3 keer de PC, die mensen de Vries. Het is een bijzonder verhaal natuurlijk dat Tjesse Steenstra dan nou eventjes in dit verband ook op een bondspartij misschien succes hebben kennen. Want ja, dat hadden ze nog net hoor. Johan van der Meulen trouwens 24 jaar. Wat had hij al hier net woon? Het verschrikkelijk soort woon. Hij woont in Broeksterwaard is qua afdelingspartij in slag het meestal net om de hoofdprijs te hebben. Maar ja, het is natuurlijk een fantastische keerster die nou op zijn 24e nog eventjes mogelijkerwijs een bondspartij wint. En dan die Steven Koster, die is 38 jaar ondertussen en die treffen we in het ledencircuit, als ik maar zeggen. En die stiert hier nou toch maar even een fijne finale te keersen. Tjesse Steenstra, die moet opslaan op Sais gelijk. Hij brengt hem voorin bij Johannes Broersma. En ik denk dat die bal net 4 keer nog reikt om een keer te passeren. Nee, die kan hij rustig vallen litten. En dan is toch dat gebeurd. Werd Weensum in de fans van Weensum een beetje vervreesd hebben. Namelijk dat je in het begin van de partij echt achter de feiten om beginnen te rennen. Het wordt Sais gelijk. Oh, sorry, het wordt Sais gelijk. Dan dreigt dat scenario. Ja, sorry, het wordt Sais gelijk. Nou ja, en dan... Nou ja, dan kan ik het verhaal van Weensum nog wel even vertellen. Robert Grobenstein. Dat vertelst jou dan. Hij wint de Jong Nederland. Hij wint de Vreulenpartij. En zo heb je dus in andere dag nog een... van dat klaverke zo dat er nog hier bij. Hij kennen de PC zal er niet mee winnen. Ondertussen gaat Tjesse Steenstra weer opslaan. En die bal weer krijgt goed Lindsay. Ja. En dan komt een keertje lezen die even Pieter Talsma. Het jonge bloed dan zeg maar op het veldje. Maar Tjesse Steenstra ze toch beide dezelfde functie achterin verbijst op. En hij zwart dat die keertje een meter achter de middenlijn komt te lezen. En hij moet hem dadelijk verdedigen. Ik ben bezig met Robert Grobenstein. Die in de hele finale de minste opslag van Johannes Boers. Maar dat heeft een goede set won best. Want dat won ze die hele finale onder oren nog. En nu is hij als balkeerder actief. En hij stelt hem ook op bij die keert. Ja, we staan eigenlijk wel voor een wichtig slag. Je wordt het draaien in afspelen gelijk. Nou ja, dat is ook de reden dat ik ze niet krijg. Even het wordt cruciaal beroepte. Want er is een scenario dat zij het als Weensum in het begin van de partij goed achterkomt. En een spul is goed achterkomen. Dat het dan een heel dreef verhaal wordt. Weet je hierbij te beloven, dan breng ik wat teweeg bij de tegenstander. We zullen het zien wat even Pieter Tosma komt met zijn opslag. Hij brengt een dip achterin bij Tjesse Steenstra. Moet je daar wezen? Ja, daar moet je wezen. Want hij krijgt er zelf wat handjes in de hand. En dan is het toch de bal die door Steven Koster net voldoende retourneerd wordt. En dat betekent dat er een spul onder de Telegraaf komt. Echt van Weensum. En dat gevreesde gat, zal ik maar zeggen, van een spul ten opzichte van het favoriete Bitgem voorlopig nog net valt. Volslijn en Liedweg. Bitgem Weensum. Spullen gelijk. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. But ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal, baby. If you're moving on with someone new. Baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile and hide the truth. That I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room. Everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Well, ain't nobody hurt you like I hurt you. But ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve
guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Baby, you look happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. Wat is die populair, hè? Die Ed Sheeran, dit is zijn eerste single. Happier. Begin naar je arm afgeboven daar in het feestgedruis. Ja, topfeest, want de drukte is hier massaal op het stuit. En nou zien we de hele tijd naar die fietsers hier. Dat is logisch. Topsport, puur zang. Maar ik zie hier de hele dag al een famke in werdraven. Nou, hoe topsport sprutsen. Eerlijk weer, doe haast behoorlijk wat kilometers hier al in werdraaf tussen de kraamkes, of net? Ja, zeker. Maar met z'n goeie voeren al, hè. Gaan ze het bot neder? Ja, zeker. Hè. Ze nog laatst 40 kilometer. Ja, want het is hier echt heel druk, hè? Iedereen die had die neder hier gewoon. Ja, daarom stink je. Ja. Ze kennen het zo niet meer. Nee, dat blikt. En doe ik eerst de hele tijd tussen die fietsers. Ja. En ik zie dat geeft echt mij een beetje gevaar voor eigen leven. Nee, dat is alleen nog vet, dat komt goed. Oh, dat is net heftig gewoon. Nee, dat is het. Ik denk, wie maakt er een spannend verhaal van? Nee, dat is het. Sorry, ze spannend ding. En maken ze toen, dat is dit elke keer bedoel ik? Ja. Hoe lang? Nou, jong zou gewoon. Echt weer? Het is een familiebedrijf dan? Ja, uiteindelijk wel. Ja. Hoe zit het? Vroeger weer verveeld mijn broer en ik. En toen zei mijn beppe, je geeft me wat aan, maar Elfsteden. En sindsdien verkepen wij je. Serieus? Dus als lietse piekjes? En nou is het een heel bedroevend natuurlijk. Ja. Dus het is echt dienkraam? Ja, zeker. Ja. Dus je hebt een lietse piekjes, je hem verveelt niet hem en beppe zei, je hem gerne maar wat ontwaan. Je werken, ja. De lokale economie stimuleren. Zeker. Zo ben je opvoeden, hè. Wat leuk. En wat doe je door in het dagelijks leven? Ik ben krek uitgestudeerd. Als? Master communicatiewetenschap. Zie ik eens nog een baan? Ja, zeker. Nou, dus kom maar door. Maar op deze dag, Eltsier, bist u net in te boeken, want dan is je. Ja, daar heb ik vrije dagen voor en dan... Nee, dit is gezellig, dit is leuk. Ja, dan zullen ze even vragen hoe dankbaar zie je mij die binnen. Even deze. Hoe blied ben je met deze kraam? Maar deze kraam, nou, heel blied. Ga je het neder? Ja, ik heb ook een bakje koffie neder. Maar cola is ook altijd goed. Ja, dat wordt wel goed. Hoe gaat het? Ja, lekker. Ja, die is echt goed. Dus die laatste kilometers, 2 vingers in de noos? Ja, dat fietst wel wat lastig, maar bij wie is voor spreken 2 vingers in de noos. Nou, ik shut je zat aan. Ja. Succes nog even. Ja, die mensen die maken al je trouw en de business gaat je rectro nog tot June let. Een familiebedrijf, omdat 2 liedse ben hun de verveelden en Beppe zei, hup, je hem maar wat verzinnen. Top. Ontwerk, zo is dat. Het maakt 2 vingers in de noos fietsen. Dat wordt toch goed algemeen ouder. Dit organisatie en ik terug Omroep Friesland. We zijn bij Timo Jepke, maar Timo, ben je in de buurt van Warkum op dit stuit ook, hè? Dat klopt helemaal, Erik. Op een punt dat je echt die man met die hamer zien komen kennen. Het is hier, je gaat het krek een beetje omheen. De mensen hebben Warkum gewoon, hadden stempel en hebben we dan het laatste stukje op naar Paraguay. Ze maken onder de Grutte Diek terug en dan is het dat laatste stuk dat ze nog opmatten. Maar ja, daar komt juist die wien vol in het gezicht, vol in de hal aan. Ja, en dan moet je erom denken. En deze mensen die je daar komen, ja, die mensen die gaan nog wel aardig fleurig het bergje op. Maar deze meneer, hier, ik jou nog steeds dat jouw kramp hier, meneer. Ja, een beetje, ja. Ja, het keert er even in. Ja, ik moet een beetje aan denken. De rechter of de linkerkut? Deze. Oei, boven. Ja, boven. Bobberskonk. Ja. Oei. En hoe komt het nou? Komt wel goed. Ja? Ja. Je hebt een pepermuntje gekregen van jouw vrouw? Pepermuntje even de hol even losken, dus nou is het verkleden. Dan ben ik wat fris. Ja. Nou, met het laatste stikje er even, dus... Ze even loskudden.
Komt wel goed. Ja? Ja. We vertrouwen in? Ja, zeker. Dit is wel een rot eind, dit, hè? Ja, dat is in de wing, hè, Stevens. Ja, de oude dik. Ja, dat is de oude dik, ja. Wat is jouw geheime wapenwest, Joert? Krentenballetjes. Krentenballetjes, hè? Ja, rustig om. Ja? De hoeveelste keer is dit? Ik denk 27e keer, ja. Oké. Dat ben er al aardig wat. Ja. En joh, hebben wat supporterscharen uit het Koude Mijnaam, of net? Of komen ze uit het Koude? Ja, ik kom uit het Koude. Ja, uit het Koude. Een thuiswedstrijd. Ja. Nou, dus... Oké. Nou, zorg je nou even op dat piepermuntje van je vrouw, dan jou ik nog in. Nou. Sure? Super. Had jou het aas een lijster krijgen, daar op die oude dik? Dan zal ik hem even bewaren voor straks. Maar je hem dan nemen? Ja, dan komt het heel goed. Oké. Succes, hè? Ja, oké, bedankt. Dit is een doping die tas die in is. Timo deelt piepermuntjes uit. Dadelijk jaren het laatste reis van Jan Dirk de Haan. Altijd al een echte Chesterfield willen hebben? Kom dan nu naar de actieweken bij Delta Chesterfield in Akrum. Nu hoge kortingen. Waanzinnig veel keuze uit nieuwe, gebruikte of vintage Chesterfields. Delta Chesterfield in Akrum. De grootste Chesterfield specialist. Of ga naar chesterfield.nl. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating. Tuinhout, boetenverjochting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Hey, ga je mee naar het strand? Ja, goed idee. Ga je mee een dagje shoppen? Ja, leuk. Ga je mee naar de... alweer. Met Dalvoordeel reis je met 40% korting buiten de spits. En een abonnement kost nu maar €29. Dat heb je er al uit met 3 keer een dagje uit. Kijk op ns.nl/dalvoordeel. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Marks reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een extra buffer voor later. Nou, ik ben ondernemer en dat gaat hartstikke goed. Maar ik moet natuurlijk wel vermogen opbouwen voor later. En daar heb ik helemaal geen verstand van. Laat staan tijd voor, dus wilde ik het helemaal uit handen geven. En nu doet Hof Horneman dat voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Spaart u voor een vakantie, een nieuwe auto of voor uw kinderen? Waar u ook voor spaart, onze zelfstandig adviseurs helpen u graag met handige tips en een goed spaaradvies. Zo komt uw spaarwens nog sneller uit. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw adviseur in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Mats-weken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Mats-weken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Mats-weken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Kijk op regiobank.nl voor een zelfstandig adviseur bij u in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Het is Jelvershuizen, tijd van het Nijs in Friesland. Jan Dirk de Haan. Er zijn ook nota meer fietsers verwonnen rekken bij valpartijen bij de fietsalversterrentocht als orenjaren. Dat zei het voorzitter Stefan Rekker. Om 11:05 hinnen wie er 2000 deelnemers hoe de Finiskami bolzert. Dat is zo'n 13% van het totaal. De simmers omstandigheden liek ik minder ideaal als het misschien wel liekt. Ze hebben wel last van de weer en het is toch wel redelijk warm. Dus ze moeten wel genoeg blijven drinken. Dus bier is mooi en het wel wat het waan. De Alversterrentocht voor Solexen had je te krijgen maar een soort lekker band, zo zei Piet Veldman van die organisatie. De doggen zou wat 80 Solexen maar nevens Veldman binnen de grote verschillen in het onderhoud dat de verschillende deelnemers voor de tocht die hebben. Ja, kinderlijk. Misschien de andere band maar op, want dan tiet net het spul van Vaski, maar dat gebeurt ook wel. Dan wil de Solexen het hard halen en direct maar rijden. Ja. En dan is de houdbaarste helft het jaar nee. De 3400 deelnemers aan de Alversterrentocht van Motors komen je het opvallend let waarom bij de finish, zo zei Marielde Wittekoek-Veenstra van de organisatie. De deelnemers die begonnen van de morgen om kwartier voor zo'n inhoud. Gewoon waar binnen eerst om kwartier voor één dan weer waarom. Maar Joet bleun het nog lang stil in het finishplak. Het is prachtig weer, dus iedereen doet er wat langer over. Ze pakken allemaal een terrasje, drinken wat.
Dus het begint nu een beetje binnen te druppelen, maar het overgrote deel moet allemaal nog komen. En dit opvallende bericht had jij er van de middag al lezen. Dus Erik Weeswag. Zit ik klaar voor? Ja, stik net in die broodje, want het is een apart bericht. Want de politie had justermorgen een beskonken inwender verluid uit een wel heel nuivere positie helimatten. De man die waard om Jelveson achter de hoven aantroffen. Maar zijn holle, ja, het staat er echt in een mierennest. De man die ziet ze in een BM en die wie in het diepe sliep. De politie had hem al wekker maken en die had hem van zijn eigen veiligers naar Hoesta gebracht. En de man had nog een procesverbaal meegekregen. Op zoek met een mierenwijzer, dat veeg je dan ik al. Ja, deze is wel een beetje van plattrapen wezen, ben ik bang bij dit incident. Het Kazematten-museum op Kwaarweterzoon die kan verder maar de Wernierichting. Het museum had een tassissing van €250.000 gekregen. We maken die financiën voor het tweede pad van het workroom binnen. Maar het geld zullen verskate kazematten opnieuw inrichten worden. Zo komt er meer omdenken voor het verzet in de regio en in de Koude Oorlog. Ook het Duitse wachtlokaal krijgt een opknapbeurt en zal gerestaureerd worden. Niet aan alle werk kon de gebouwen zal direct digitale slag maken worden. Zo komt er een nieuwe website en een nieuwe huisstijl. Het waren dan nog van de middentemperaturen van 24 rond 24 graden, meer rond 6 aan 22 graden. De wind is matig, komt uit het eerste naar het eerste, maar aan de kust zit een krachtige wind. Jong nog lang warm, vannacht zakken het kwik naar 1 graden 11 van 12. Morgen opnieuw simmertemperaturen van 22 en 23 graden. En zo blijft het deze weken, want waans die exzinnen 23 graden, toons die 24 graden en vreed 22 graden. Dat is mooi waar. Dank u wel, Piet. Dank u wel, Jan-Dirk de Haan. Piet Paulus, maar die hield het waar. Hier hebben we dadelijk misschien nog wat meer van. Meer nieuws zelfs op de app en op de site omroepfriesland.nl. Het Heilige Hert van Cambuur, locatietheater in Gautum. Een sprankelend verhaal over roots, religie en voetbal. Te zien van 13 tot en met 24 juni onder de Tour van Gautum. Boek nu je tickets via hetheiligehertvancambuur.nl. Het Heilige Hert van Cambuur is onderdeel van Onder de Tour, hoofdprogramma van Leeuwarden-Friesland 2018. Museum. Met Joke van de Zonnebloem. Mag ik de aardappeleters van Van Gogh een dagje meenemen naar Jos in Tilburg? Ik doe voorzichtig hoor. Ja, kon het maar. Jos uit Tilburg wil graag zijn favoriete schilderij zien. Maar dat is lastig met zijn handicap. En aangezien het museum niet naar Jos kan komen, gaan wij met Jos naar het museum. Zo zetten we bij de Zonnebloem alles op alles voor een onvergetelijke dag. Er kan zoveel meer dan je denkt. Kijk op zonnebloem.nl. Oma, hoe oud bent u eigenlijk? Ik ben al 74. Dat is dan 555. Wat? €555 korting. Hoe ouder, hoe leuker. Kom nu naar een Prominent winkel en profiteer van de leeftijdskorting op een Prominent sta-opstoel, relaxstoel of relaxbank. Kijk op prominent.nu. Op tweede Pinksterdag moet je echt bij Formido zijn. De hele dag 25% korting op alles. Ook in de webshop. Kijk op formido.nl welke vestigingen open zijn voor die 25% korting op alles. Formido, leuk om je verder te helpen. Bezoek onze Prominent winkel in Leeuwarden of Wolvenga en profiteer nu van de leeftijdskorting. Op tweede Pinksterdag geopend. Veel mensen denken dat elektrische auto's snel leeg zijn. Maar de Volkswagen e-Golf brengt je verder dan je denkt. Zo rijd je makkelijk een paar keer heen en weer van Utrecht naar Amsterdam op 1 acculading. Inclusief een verkeerde afslag. Met maar 4% bijtelling is de e-Golf ideaal voor de zakelijke rijder. En dat voor maar €52 netto bijtelling per maand. Alle reden dus voor een nieuwe elektrische Golf. Kijk snel op Volkswagen.nl. De zwartkomische musical The Addams Family. Met Pia Douwes als de bloedmooie Morticia. Johnny Kraaikamp als de gepassioneerde Gomez. Hun lieftallige kinderen Wednesday en Pugsley. Oma Eudora, Lurch en Thing natuurlijk. En Tony Neef als ome Vester. Vanaf november in het theater. Bestel uw tickets op theadamsfamily.nl. Erik Enema. Pinkstermandy. Omroep Friesland. Ik stwarm je als een trein door de nacht. En toen nog volle door mijn holle. Ik bier de akse die net zijn. Ik zei net hoe te hungelen. De neemt een oor die samen mij. Hoe kom ik nog door tussen die? Maar als whisky zelfs niet door. Waar is het knapje van het joh?
graag. Niet snel train, die wat me wordt te voelen. Ik hier ons alles via die hoed. Ik vraag wat die zelfs terug het vuur. Dan blikt die weer de dagste duur. Ben ik hier niet net meer zo stoer. Maar als whisky zelfs meer doen. Waar is het knopje van het joh? Ik woon net tot die imitatie. Ben de rails door je te sloot. Die trein met de door de boot. Kies maar niet mij op deze tocht. Als is alles om mijn oor. Ik ging nou het spoor zonder vracht. Doe was de kaartje, maar doe maar zelfs wel leuk. Stap nou maar even in de voor. Toch beter als die hoor. Ik ken nog verder mij ook hoor. Als ik die show ben, ik ben spoor. Maar als whisky zelfs met een dood. Waar is het knapje van het joh? Ik woon net tot die imitatie. Oors is me leven om en om. Die wordt door. Marcel Smits, wat we er doen, Thomas hier bij de afskeer van Gurbe Douwstra van Radio Froskepallen. Invaar met al die orenmuzikanten die ik nog een extra oren onbieden liet komen aan Gurbe. Marcel Smits, wie een van die artiesten met rijden, leefde en whisky. We zien weer even bij de finale van de Boenspartij op het Sjoekelhaan in Bitchem. In de friendship tussen Bitchem en Weensum. Helge Broersma. Ja, toen wees hem net met rijden in de achterkamer op spul. Likken ronden ze terug naar een fjouwer met 12 vastsprong. 2 keer 6 fjouwer. Ik had toch een rietige buien van Tjesse Steenstra. Bij het spulgelijk en fjouwerlijk mist hij 2 keer het perk. Dat bezit dus rijden met 2. En met rijden 2 6 fjouwer. Wie het even Pieter Tols met het goed die terug de winst zit je bij Steven Koster. Dat besluiten dus fjouwer met 2. Maar ondertussen is het afdelingsbetoer van Bitchem toch waarom komt tot fjouwer met rijden. Omdat toen wees hem even Poedmingong 3 opslagmissers in het eerst. En een zitbal van Tjesse Steenstra besluit dus fjouwer met rijden. Ja, zo'n speelt het nooit zo'n beetje. De bal is boeten of de bal is in. Of eens een keer een boppenslag van Johannes Boers bij Big Leaks. 4 met rijden hing het nog onder Telegraaf. En Onies kreeg een zitbal van Tjesse Steenstra die bij 4-2 achter staan in punten. Of van Johan Vermolen, sorry. En daar terug wordt het nou 4-4. Nou zien we wat de lietse man van 35 die Boenspartij nog nooit eerder won heeft. Waar komt hij bij machine oren in? Hij brengt hem, ik zei als een speeltje van 1 of boeten. Ja, het is rietig. Het is ongelooflijk rietig. En dat is wel een beetje het kenmerk van de dag. A horse, a kingdom for a horse. Een opslager. Een koninkrijk voor een goede opslager. Het is dat wat we haast in wanhoop iets razen willen. Want het is gewoon te rietig. Natuurlijk is Tjesse Steenstra een fantastische opslager. Maar het moet al hier volle verster worden. Johan van der Meulen, ja. Je weet ik zelfs. Er zingen pannenkoeken in het perk. Je kent ik net een mooie bal. Ja, maar hij kent toch wel wat vaker tussen de touwen. Dan zal op deze dag vaak het geval net west had. Maar vooruit, dat ben ik kritisch in noten. Het is in alle gevallen een finale die het zijn spanning wel had. Fjouwer om het rijden. 6 fjouwer in het vaardiel van het betoer van Weensum. Wel uit de keers. Die keert die luidt een meter achter de middelline. Waar slacht hem op? Verzels. Dat is het grote talent aan de kant van Weensum. Evert Pieter Tolsma. Maar die moet eerst nog even wat drinken voordat hij de bal hoe langer krijgt van de geroutineerde maat Johannes Boersma. En dan zullen wij zien wat de opslager van Weensum nou doet. Ja, elke gedachte zal hij voorin plat onhouden op de man werd je wijze maar Steven Koster. Want Tjesse Steenstra is direct de krek in het voorpen en het achterperk. Koster neemt een enorme lel perk. Dus je moet ook even goed zien wat je doet. Maar hij drukt hem naar achteren naar Tjesse Steenstra. Die kan hem wel rijden, maar hij ziet hem goed. Die bal is niet zicht te doen. Maar ik zag de stok van Atte Keizer die daar
achter de kweerpil zit. Wiezen naar de boetekant in dat budget op Fjouwer en Soisjouwer. Een kweerslag van Tjesse Steenstra. Zou het dan toch wezen worden? Ja, dat wordt wel oppassen van Bitgen vanzelf. Want het kan net meer een boordje leiden. Want dan steen je wel voor de tenten. Maar om het wat de prijs in ontvangst te nemen. 4 van Matraai. Maar oren worden wezen is nog 1 boordje van de Weenstal. En dat zou dan zo'n jongetje 28 wezen in 73. Dat zou dan de tweede overwinning wezen. Ja, ik Bitgen snakt naar die overwinning. Maar dan is het nou beter dan maar de zinnen speelt misschien erg een beetje een rolletje een bal heeg op achterin krijgen. Dat zegt heel dreig. Ja. Want je moet richting balwerk slaan. En dan zo'n hege bal is dan moeilijk te taxeren. Steven Koster heeft een bril op. En het eerste doet dan maar de hoorn voor de egen om hem te zien. Even Pieter Talsma die wil wel terug. En hij komt er ook al bij machine in. Dit keer gaat hij wat een beetje tussenin. Deze bal die kon wel weer kweerverlenen denk ik. Ja. Hij was dit keer slaan terug Steven Koster. Ja, dat beschuurt in de 2. Het beschuurt nog 6 puntjes. Ja, dat is onmiskenbaar hier. Het is al een beetje een rare dag wat dat onbelangrijk. Er zijn wel wat reputaties sneuvelen links en rechts. Maar het lijkt er nou op dat Weensum daar nog een aardige verrassing aan Tajekje zal. Want we moeten toch eerlijk zijn. Bitgen weer de grote favoriet zelfs voor de Wees. Nou dat ze die oren hele grote favoriet jou toch wisten te verslaan. En ja, nog zit het 4 voor met treien en skinnen 2 in het vadiel van Weensum. En dat is toch een efterstand die het daar toch, kan ik je vertellen. Even Pieter Talsma brengt er bij voorin bij Steven Koster. Maar die is zelfs van Steven Koster te mooi. Ja, daar moet je ook een wat te kwart. Want hij kan best wel aardig keertje verzeld. Maar dit weer zijn bal van de Forense. Ja, die had hij het liefst. Een stap naar voren. Er precies instappen. De nappertje in houden. En dan weet je, aju de paraplu die is boven. 4 met treien, twaggelijk. Ja, het bestuurt weer een slok water vanzelf. Want ik net alleen dat de fietsers die willen drinken. Ik de keertjes daar. Maar dit warme waar. En op de smokke chocola werd het aardige drok bloot. En even Pieter Talsma had even wat water naar binnen te smeten. Misschien ook wel een beetje op de bal om die grip te houden. Hij heeft de bal te geven. Dan begint hij dadelijk een machine in. Robert Grovenstein bij de middenlijnen. En Johannes Boersma op de boppen. En hij brengt hem dit keer weer bij de Friese. Maar hij gaat er heen. En wat doet die bal van Tjesse Steenstra? Die gaat er heen. Ja, hij is boppen. De stok die wies naar de binnenkant. Dat bestuurt dus ja, zij steen je 2 achterin. Niet mogelijk het laatste is. Dan kom je toch weer maar 4 voor. En het bloot maar het opslagwerk van Evert Pieter Talsma. Ja, die maakt op een ei onder de bak. En het is leert 400 worden. Het is een hele lange keersduiver zelfs van Boemspartij. Die het van de morgen jongen uur uiteindelijk zetten met 50 per toer. En daar binnen er nou nog 12 van oer. En die hebben wel aardig op een beulen gewoon. En net alleen die Alversterre fietsers hebben hinderd van de warmte. Deze kuip, deze koepen waarin dat veld min of meer uit dat Sjoekeland prachtig verzeld. Maar het is een tropische bak om het worden in de rin van de dag. En dat je daar in het perk zit en die zinnen die blaast er werkelijk volop. Nou, dan heb je wel wat te verduren. Daar komt even Pieter Talsma maar zijn oor en brengt de bal voorin bij Koster. Koster kan niet slaan. Robert Grovenstein, Hans ziet er beter in oor. En de drukt hem dat voor de middenlijnen. En daar is een keertje altijd gelukkig maar. Een keertje voor de middenlijnen. Maar nou zit hij hem tot de vingers heen. En nou leidt hij achter de opslaglijnen. Dat is het verschil tussen een lietse keertje en een dikke keertje. Dat kan je wel zeggen. Ik ken ook wel een beetje zien als je in Holland. Dat het natuurlijk een beetje teleurstellend oorkwam dat hij hem zelf met 2 handen net keerde. Bal vleegt blijft met nog een beetje van zijn handgevoel. Maar ja goed, het hier eigenlijk wat litser wezen. Maar Johannes Boersma, de man die Ligas bekend in augustus. Van 18 tot en met 20 augustus achter Maarten van der Weijden. Ons van mezelf voor het goede doel. Maar nu moet hij het goede doel brengen in het perk. En dat docht hij achterin bij Tjesse Steenstra. Dat docht die balk en even Pieter Talsma er nog bij. Nee, hij is kweer zelfs. Ja, hij is kweer. Hij is kweer. Zo wordt het fjouwer. Ja, en die keert, ja, het is kantje boord voor Bitgen. Ja, precies. Ja, die keert die spreekt dan even in een vadiel dat Robert Grovenstein die wat raar shittel liet. Maar het is in alle gevallen een bal die dan toch ongelukkiger is. Hij moest bij de stuitjes Steenstra, omdat hij door de voorin zijn Steven Koster net rekken wilde koeren. Ja, dan zet je de hoorn eronder in, dan is het mikken al helemaal net meer aan de waarde. Kweer dus. En daarmee wordt het jou gelijk. Daar komt die bal van, Frikstocht is je even voor van Johannes Boersma, maar die kan toch weer verwerken worden. Hij is ook net voor. Dat betekent dat er nou een keertje bij komt en dat die keertje komt te lezen tussen de middenlijnen en de opslaglijnen in. Nou, dan hebben we een middelgrote keertje en een dikke keertje, zo zal ik het maar nemen. Waarin het perk van Weensum op zijn meest stevig onder de bak mat ten opzichte van de opslagers aan de andere kant. Die nou Liekwols ek witten. Je maakt er net een volle gekke dingen maar uit, want dan steek je maar een 12 prijs in de hand. In het perk met de bak, met de opslager eerst. Hij zal hem inbrengen matten en dan komt nog een list daar, maar de coach Bob, dat is dan Cor zitten. Maar geen wijzigingen, want het wonder is dat de Vermeest dan de tweede keer verdedigt. Maar het is gewoon Johan van der Meulen als Vermeest opslager. Niet de eerste keer verdediging is Likas bekend, die een hele meter achter die opslaglijn leidt. Stelt Steven Koster hem op en dan komt Johan van der Meulen naar zijn oor in. Hij brengt hem daar bij Johannes Boersma. Ja, die slaagt die bal finaal mis. Morgen wordt het is een
een zitbal. En dan maak je de 6 jouwer onder de Telegraaf. En de kans op jouwer eerste vanzelf voor de padoor van Bitchem. Had Jesse Steenstra, die tweede keer die het ik wel behoorlijk is. Dat hij die verdediging die lijnt een 9 achter de middenlijnen. En daar gaat nou Johan van der Meulen in. Want het is Steven Koster dan die bij de opslagbal van Jesse Steenstra op opsteen gaat. Hij zit al opstelt. Koster en van der Meulen. Het perk van Weensum zit ook al wel klaar. Krijgen we de 6 onder de Telegraaf of komt Bitchem op de jouwer eerste? Dat is de vraag naar deze opslagbal van Jesse Steenstra. Daar komt hij met zijn oor in. Hij gaat er voorin. Vierste te let. Ik denk gewoon 2 handjes van Steenstra had hij tenminste net een rare stuit heeft. Ja. Hij hier nog een mooie stuit. Hij pakt bij 6 jouwer het eerst. Zij is het 4 om een jouwer. Het is Pinkster Mandy. De hele dag op 92.2 FM. De fietsalversterrentocht en de boemspartij in Frencher. Ja, dadelijk even zelfs verder. Maar die razendspannende finale van de boemspartij in Frencher tussen Bitchem en Weensum. Terwijl wij intussen muziek van LP, binnen de initialen van Laura Pergolizzi. En dit is Lost on You. When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise our glass to all the things I've lost on you. Oh, tell me how they lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Wishing I could see the machinations, understand the toil of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise our glass to all the things I've lost on you. Oh, tell me how they lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Is that lost on you? Baby, is that lost on you? Is that lost on you? Let's raise our glass to LP, Laura Pergolizzi weer dat. Mijn internationale hit voor haar. Het nummer Lost on You. Daarna de finale van de boemspartij tussen Bitchem en Weensum. Helke Broersma. 4 om jouwer van Weensum, maar 2 punten de voorsprong voor Bitchem. En dat wordt nog een saai denk ik. Ja, want die bal die vliegt doorheen. Het begon dus mooi een boetenslag van Jesse Steenstra. Daarna had hij een zitbal en dan pakt Bitchem de beide keertsen. Ja, ze bezig haast dicht bij vanzelf die 6-12 van Silvery. Dan kom je op 4 weersgelijk en dan begin je in elk geval aan het boordje. En het laatste boordje, dan toch een beetje denken aan de Aron Sneun doet de finale hier weer van de Jong Nederland. Die eindigt maar alles aan de hang. Toen won het de Tour van Minske in de finale van Sijsbjerm. Ja, waar het nou wint is echt aan
neer van te zeggen. Evert Pieter Tolsma, hij moet die 26 even vasthouden om nog wat hoop te horen in dit bootje. Deze 2 keertjes die gaan verlend dus met een boppenslag en een voorslag. En zo komt Bidgem op 2 punten op die 4 weersen gelijk. Ze staan alweer geconcentreerd klaar in het perk. Komt even Pieter Tolsma zijn oor in en brengt hem achterin met Jesse Steenstra. Die bal die vliegt aardig terug. Hij is Johannes Boersma naar de keerder. Maar hij liet hem glippen. Ja, hij liet hem glippen. En die bal die vliegt aan ik boppen. Zo wordt het dus gewoon 4 weersen gelijk. Ja, en zitten we echt definitief in het allerlaatste bootje op deze boemspartij. Editie 114. 2 toeren die strijden voor de winst. En dat volledig doggen in alle rietigheid. Bleef het een finale die een protte te bieden had. Het is op zijn meest onderhoudend. Het is rete spannend om dat weer maar even te broeken. Krampgeval nou bij Johannes Boersma daar op te boppen. Maar die rekken en strekken. En ik zei het al, echt die keertjes hebben we het ongelooflijk op een beulen gewoon uit die sjoggen naar de arbeid die ze verjocht matten onder tropische omstandigheden. En dan weet je, als dan de kramp erin zit, dan moet je even geholpen worden, want dan zit hij er net automatisch meer uit. En dat is er wat maar Johannes Boersma nog aan is. Hij zal nog zwemmen achter Van der Weijden. Ik hoop net dat hij dan kramp krijgt. Maar wat zei je? Ik hoop net dat hij dan kramp krijgt. Dan hoop ik dat er hier mooi gaat, want anders versoept hij. Er zijn ook al hierbij om dat even te verhelpen. Maar vooruit, we zullen het zien, want wij hebben Johannes Boersma weer oplapen, terug maar Robert Grovenstein. En we zeggen even Pieter Tolsma kleerst in voor de opslag. 4 weersten gelijk. Het laatste bootje gaat in. Ja, Tjesse Steenstra krijgt die bal achterin, maar rekt er net echt lekker. Komt er net lekker onder. Maar kinderen al een keertje maatje. Een keertje die het komt te lezen tussen de voor- en de middellinie in. Dat is een liedje keertje. Dat is een soort, ja, dat zoekt gebaarrechts ook bij Evert Pieter Tolsma. Even de voetjes naar voren thuis. Even toch net onaardig dat deze skeer zou witten bij. Precies, want het had hem inbracht en dat is al wichtig in zijn laatste eerste vanzelf. En je kent hem dan in die ik wil achterin brengen met Tjesse Steenstra, omdat die invloed van die zinnen er is vanzelf. Johannes Boersma, zien dat die kramp hier al alle gewonnen heeft, want hij maakt vanzelf wel een onreematie. En bij die middenlijn is het er heel aardig voortskop, dus ja, je moet je wel een beetje zetten kennen. Dus zelfs zien dat hij dat nog dwang kent, zien over het perk van Steven Koster daar, die heeft weer een metersperk. En Tjesse Steenstra die de meter verdrijven van de kweerlijn erachterin staat. Hij gaat naar die Steven Koster. Ja, die is onwest nevens mij. Ja, die bal is onwest. Ja, dat is een duidelijk geval van onwest. Tjesse Steenstra die wil er nog een keertje van maken, maar terugte. De karmaster joegt het on en Sipke Hiemstra, de skiersrochter, die neemt het om. Bal is onwest. Ja, ze pak je een belangrijke skin te waar. Ja, dat is een hele belangrijke skin te waar, want dan laat ik nog een flutkeertje. Dus dat is ook al een morele winst van de opslagen die krijgt. En dat neemt er dadelijk smaai even Pieter Tolsma naar het perk daar. Want ja, hoe liet ze de keertje dat de kans naar hem passeren? Zo eenvoudig is het dan ook weer bij het keertje. En dan is het 12 er nog al eventjes bij, is een soort bonus. Ja, hij heeft een protocol perk die Steven Koster. En dan leidt Johannes Boersma die bal eigenlijk een beetje zullig achter de voorlijn del. Wat doet hij nou? Hij brengt hem nou achterin met Tjesse Steenstra. Die kinderen weer net lekker onderkomen, maar hij met hem toch bij een zwengel zal ik maar zeggen toch nog een keer het veld in. Deze keertje is Jusjes Dikke, die komt te lezen op een meter of fjouwer van de middenlijn. Echt net een super dikke keertje. En dan ben je geneigd om te zeggen dat het voordeel of Varhoorn voor de perkpartij is op dit moment. En dat is Weensum bij die stand van 4 weersten gelijk inval 2 skinnen 2 in het vadio van Weensum. Maar we weten echt dat aan de Bidgemerkant 2 opslagen staan die wel weten wat forceren is in de positieve zin van het woord. Ja, en ze zullen wat te bedenken moeten, want de Weensumers gaan maar een smile naar het perk. Daar ze je perspectief om misschien die schinnen 2 uit te bouwen tot een schinnen size. Ik weet net wat Van der Meulen van plan is. Ja, hij moet ik wel die beide keerders Koster en daar en Steenstra naar voren. Dat is die aan de linkerkant. En Tjesse Steenstra bij Robert Grovenstein aan de rechterkant. Daar komt Johan Vermeulen met zijn oor in. Hij gaat naar Johannes Boersma. Oh, en die slacht finaal mis. Hij had hem misschien niet goed zien, maar ik weet net of hij wordt forceren in elk geval. Hij mist hem helemaal. Een hele mooie curve over zijn hoorn heen. Het weer kansloze missie daar aan de kant van Johannes Boersma. Nou ja, een van die 2 lietse keers. En die lietse die pakken ze in elk geval. Het wordt gewoon 2-2. Ja, zeker. Het wordt 2-2. En ik vind dit toch vakmanschap van de opslager. Hè, want hij draaide Johannes Boersma echt door de kop heen. Zo'n echte ouderwetse Johan van der Meulenbal, zal ik maar zeggen. Die het wel op PC's werd die een keer koning worden is. Ik wel als jongleden had. 2 gelijk is het. 4 weersten gelijk. Het is Tjesse Steenstra die de 2e keer verdienen. Die mat brengt hem voorin bij Johannes Boersma. Die rekt het totaal net. Dat is een knapper. Is zo binnen die morele voordelen die wij menen te constateren aan de kant van Weensum. Omzet in pure winst voor de orenkant. En dat is Bidgem. Eerst een gelijk en fjouwer 2 in het vadio van de Bidgemers. Omdat die opslagers dus voldoen aan dat wat we constateren. Dat het beide opslagers binnen dit op cruciale standen wel iets witte te forceren. De routine derg van hebben zeker Johan van der Meulen. Die wit dat natuurlijk als geen oor. En nu is de zaak min of meer omdraaid. 4 weersten gelijk. Fjouwer 2 voor Bidgem. Tjesse Steenstra bij de opslag. Boeten. Ja, fjouwer gelijk. Oh, ze won wel Johannes Boersma op ziek. Ik krijg zoals bij die vorige 2 keertjes. Maar nou maakt hij het tekort en de boeten
Schoten. Dus ja, fjouwer. 4 wezenlijke fjouwer. Dat beschut dus zonder herhaling krijgen van sneun. Toen werd 4 wezenlijke en 6 gelijk. En Tjesse Steenstra, ja, hij doet het nou even negatief. Hij zult nou ten opzichte van zijn parcours weer positief doormaken. Is dit er klaar voor? En hij concentreert hem. Uiteraard concentreert hij. Want dit vergt voor concentratie. Het wordt ook stil op het chocolaan. Mensen vieren deze situatie, jongen. Dat is nu ook 4 weer gelijk, 4 gelijk. Steenstra met de opslag. Zitbal! Bam, bam, bam! Hoppakee! Ja, hij stuit er. Hij prachtig opslijn. Een echte onvervalste Tuskenise van de hand van Tjesse Steenstra. 4 eerste gelijk. 6 fjouwer in het vaardiel van Bitgem. Nou zit Weensum op het deer. Weensum zit op het deer. En alles al uit eerst in handen van Tjesse Steenstra. Kan hij Grexa zijn vierde vooruit in 19 mensen de Vries het goed maatje. Nou de partij winnen van Bitgem. De Boomspartij. Tjesse Steenstra, hij staat klaar. Johan Vermeulen daar bij de middenlijn. Tjesse Steenstra, hij komt er mooi in oor in. Wat doet hij ten opzichte van het perk daar? Hij brengt hem achterin daar bij Evert Pieter Talsma. Die slaagt die bal kwijt uit. Bitgem wint de 114e editie van de Boomspartij. Met 4 wezenlijk en 6 fjouwer van de dappere Wezen. Goed keert, maar de tweede verlies is voor haar. En Steven Koster, Johan Vermeulen en Tjesse Steenstra. Zij winnen voor Bitgem en springen maar gewoon op het leven zelf. Want deze vreugde is heel groot. 1 is 38, 1 is 34 en de jongens Tjesse Steenstra, OKK. Het weer de laatste keer in 1946 dat de Boomspartij won. Ze dienen dat ik in heel 4 verliezen. Het is een 4e Boomsoverwinning. 4 wezenlijk en 6 fjouwer. Ze versloegen in de hele finale favoriet en ze pakken nou de winst. Geert Bitgem wint en Johan Vermeulen, hij wint ik. Ja, die wint ik. Johan van der Meulen. Eindelijk haast hem. Ja, 3 maal is scheepsrecht.